IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding
bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het is de zoon van de IFKS en we varen je het 5 wedstrijden. Welkom en goeiemorgen vanuit de Lemsterbaai. Sjoerd, Mart, ek welkom. Mooi dat je er weer binnen. Goeiemorgen. Sjoerd, wat heeft een mooi pet op? Ja, zeker. Want in uw commentaar van de B-klasse juster hebben de mannen van de dus bedolven onder de complimenten. Dus als waardering daarvoor hebben we een kistje bier gebracht en wat petten. Dus laat dat ik vooral een oproep wijzen aan iedereen. Wil je wat complimentjes hebben, kom gerust even een kistje bier brengen. Je gisteren wel objectief blijven of? Wij zijn altijd volledig objectief. Ja, goed zo. Nou, hartstikke mooi. Dankjewel. En de pet nou weer aan. Vanuit de Ut en Thuis, ja, even mooi. Dan even hoe de wedstrijden. 5 wedstrijden nieuw het. Ja, het wordt een lange zit voor u. We hebben Maart en ik maar de eerste en de laatste wedstrijd van. Dus ja, we hebben 2 keer de C-klasse van de middag nog een keer. Want de C-klasse die helpt nog een wedstrijd in? Ja, dit is de wedstrijd van Heeg dan, denk ik, die we inhellen. Dus ja, die krijgen we vanmiddag achter die Grutte A, krijgen we die er nog achterom. Ja, inderdaad. Heeg hebben we inderdaad inhellen in Ichtenbregen, hebben ze mij. En die maas betiert koe die C-klasse net starten, toch? En is gelijk, dus het is ook op de wedstrijd van Ichtenbregen wijzen die we. Ja, die hellen we dan in. Nou, dat kist de hele dag lekker hier op het wetter blijven. Ja, we kennen de hele dag genieten hier op de Lemsterbaai. Ja, en de C-klasse is er ik blieb mooi, denk ik, dat ze nog een wedstrijd zullen kennen. Aan de ene kant wol, denk ik. Aan de andere kant, aan de heerschap hier, denk ik wel mooi voelen dat de Joet na één wedstrijd al kampioen hier worden. Ja, dat is dan ik alweer duidelijk. Maar goed, wat ze vier is, de eerste wedstrijd van de C-klasse. Weet je hem al een beetje? Ze binnen al druk in het inzielen. De baan wordt hier al achter u erin line. Wat voor baan erin komt? Ja, nou jou ook even het woord aan Mart, want die heeft de meeste informatie hoe het waar en de wien. Nou, we kennen nog net echt zien wat voor baan dat erin komt. Ik heb nog net wat zien. Maar we kregen weer even Jan Jonkman bellen. En het waar, hij liet het van de morgen een 2 komt er. Misschien een lietsvlaagje treien erin. En dan op een gegeven moment in de rin van de dag dan draait er wat. En roen een oeres in, ja, dan krijgen we misschien een treien fjouwer. En dan let er op de dag misschien nog een vlaagje 4 in. Oh, dus er komt wel wien. Er komt wel wien. Dus de C-klasse begint je wat rustig, maar die eindigen met een bakwin. Ja, moet ze dan ook nog hele dingen verhoren om het skip in vergelijking met Maas? Ja, dan is het wel, dat is wel zaak om dan de hele trim te verhoren van het skip. Vaak doe je er dan wat een vlakkere vak op. Je strapt het tuig wat oors. Alles komt er wat oors op te staan. En dan wil je wat meer lozik hebben, zodat je
nou ja, de wien wat jeder kwijt binnen en net de volle beet houden. Maar het lichtere waar, dan word je vaak de wien wat meer inhouden. En dan, het hele skip wordt ons op de trim zet. Ja. En nou zullen we de Engelsman al de hele week van zien. Nou hebben we wat verschillende waartypes. Kinderen ik orenskoetjes die het mooi goeie wien of heure wien of wat minder wien. Ja, is er nog wat strijd te verwachten? Want ja, dan kunnen we de Engelsman weer op nummer 1 noteren. Ja, ik denk, want ik heb de Engelsman op Langwaar hebben die ik zien. En dat wie maar de voorwedstrijd in het voorseizoen. En toen weer ik wel een bak win. Ja, en toen presteerde de man eigenlijk ook wel en de vrouw. Die presteerden toen ik goed. Dus ik verwacht ze eigenlijk goed. Maar beide omstandigheden wel weer voorin. Ja, en verder, waar zien er nog meer mooi voorin mooi? Nou, dat is natuurlijk de Lietse Lies die het heel goed doet. Die had 3 keer een tweede en 1 keer een derde plak. En de Ebenhezer van Willem Kramer, die doet het heel goed. Nou zeggen we, dat zien we eigenlijk de hele week al. Dat is het Zwarte Wief. Die starten wat minder. Maar dan zien ze wel iedere keer naar voren. Dus wanneer die een keer een goede start heeft, dan zien we die ik nog wel voorin zien. Ja. En die ik nog eens een podiumplakje. We hebben machtig, hè? Ja. Dat zou wel mooi wezen. Nou, we hebben mooi waar erbij. We zitten op een lemmer, bij de baai. Er kan ik een soort publiek bij komen. Ja, het is hier natuurlijk altijd geweldig Sjen. En de heegste ton, voor het publiek, de heegste ton is er nou nog wat meer in maar. Dus ze moeten echt, de hele winste ton, dat is wel mooi. Als er een gate in light, dan is dat helemaal mooi voor het publiek natuurlijk. Want dan zie je ze daar beide aan de andere kant op gaan. En ze komen hier wel heel dichtbij. En de scootjes ben ik altijd wel zo. Als ze dan klaar binnen met hun wedstrijd, komen ze altijd even bij het publiek langs. Even de meesten bedanken voor het Sjen. En dat is wel geweldig om hier even heen te gaan, Joet. Ja, nou zit het redelijk in een kom hier, het wetter. Het wetter komt, de wind komt nou van de Isomar ongeveer al. Hij zult dus nog wat draaien. Wat betekent dat voor de omstandigheden in deze baai? Nou, hier in de kom, dan heeft toch wel minder last van de golf. Want zoals we dat zeggen op Hilpen en op Staren. Dus in dat opzicht kerst je volle langer varen dan derde. Ja. Nou heb ik altijd een pijler hier onboord. Ik kan me voorstellen dat dat bij Sleert bijvoorbeeld wel handig is. Is dat hier nog nodig? Ja, dat is hier zeker ik nodig. Want dat we zullen wat meer achter daar, dan hebben we daar het gemaal. En als je daar in de buurt komt, daar is het wel wat ontjep. En als je hier achter u wat dichter op het strand komt, waar nou die grote tent die het van Glamour, dan kan je wel peilen. Want daar ben je wel ontjep. Dus ja. Dus alle taken winnen weer wichtig aan boord, Joert. Alle taken ben wichtig, zeker. Ja, Sjoerd, doos is de dadelijks ik weer commentaar, Jan. Wat is daar nou van de week het meest opvallen? En dan moeten we even de noemer in je. Maar ja, we hebben nog 2 dagen te gaan. 3 wedstrijden voor de C-klasse. Waar zit nog een beetje de spanning? Nou, op zich, tussen nummers 2 en 3 is het nog wel aardig spannend. En de mannen van de Lietse Lies, die zullen toch dat eerste plak nog wel even een keer hebben willen deze week. Ja. Ik ben er 2 keer heel dichtbij geweest. Die Juster, wie het helemaal, op 10 centimeter nou net. Dus dat zou wel even leuk wezen voor die ploeg. Ja, nou, we hinten al een beetje over 2 wedstrijden, Joet. Hoe is dat voor de bemanning en de skippers? Ja, lange dag. Ja, een lange dag. Ja, dat is... zeker omdat er best wel wat tier tussen zit. Normaal dan ga je dan lekker relaxed en neem je misschien op een gegeven moment rond de middag eens een keer wat een biertje, zul je de oren wedstrijden nemen en begint het uitrusten en relaxen. En nou zie je toch een beetje de koppen bijhouden met het is de spanningsboog wordt testen, Joert. Ja, de focus die met natuurlijk wel blauwen. Maar dat is wel, wist misschien nu in eigen ervaring, is wel wat dreger dan deze eerste wedstrijd dadelijk? Of... Ja, dat denk ik wel. Het is gelukkig wordt het Joert een beetje minder warm als Juster. Maar ja, die hitte de hele dag buiten op het wetter, de zin op de kop, dat vreet gewoon energie. Dus het is zaak om even goed de rust te pakken tussen terug en van een beetje wet te vlammen. Ja. Hij is toch nog een scootje waarvan het zei, een boeten die top 3, die in de C-klasse zeelt van. Nou, dat vind ik nou mooi, als die echt nog mooi komen kennen. De Lonneke natuurlijk, het snit. Ja, wat is er mooi? Nou ja, ik ben een sneker, hè, dus dan ben je dat door je stand verplicht. Ja, dat is mooi, ja. Nou, we wachten het al hoe de Lonneke de dwaanseel Joert. We hier juist de skipper Niek de Jong, je van zelfs ook aan boord. Dat voor het eerst mij. Hier nog nooit scootjes zielt, hier nog nooit wedstrijd zielt. Ja, is dat ik
superleuk om te zien dat zulke ploegen nou mooi doen in de IFK's. Ja, dat is machtig mooi. We zien eigenlijk steeds meer. Hè. Ploegen, jonge mensen die op zijn skip stappen en als je alle denken van we maken er wat van en we gaan zielen en een hele leuke tiert hebben met elkaar. Ja, nou, we zullen zien als ze het echt een mooie tiert hebben in de wedstrijd en dat ze een mooie prestatie leveren kunnen. Nou, dankjewel Jim Kroepen dadelijk het hok in en dan krijgen we vanzelfs commentaar weer van Sjoerd Hofland en Mart Huisman. Geniet van deze mooie dag. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Goedemorgen vanuit de Lemsterbaai. Je bent Sjoerd en Mart. Vanuit de Sjoerd. Met, Mart, een airco. Een airco? Dat is, ik ben deze week verschillende keren appt Tromien co-commentator van de A-klasse van Snij, Sibo Siesling. Die maken zich behoorlijk zwaar ruus, dus even voorzien gemoedsrust. We hebben hier mijn airco. Maar wat is het mooiste van deze airco, Sjoerd? Ja, die kennen net op het moment dat wij commentaar hebben, want dan kennen de meeste thuis net meer. Nee, dus dat is wat jammer, maar voor de rest hartstikke bedankt dat je een airco stiert. Ja, best genoeg. En we zijn in de Lemsterbaai. En dat is altijd een, nou ja, denk ik een van de mooiste wedstrijdwetters om te zielen. Zeker met de wienrichting die we nou hebben. Dan is de wien mooi in de lengte van de baai. Kerst mooie lange cruiserakken, waar wij lezen uit het skip. Nou ja, de bovenste tonnen die zal net heel vier van u zou lezen. En de stad zal haast voor het straal lezen. Dus dan hebben we natuurlijk een prachtig mooi lang cruiserak. En dan gaan we er net in, maar 2 mooie wedstrijden van mij te maar de C-klasse. Ja, want we kregen juist het bericht vanuit de wedstrijdleiding dat wij 2 wedstrijden hebben. We starten straks gewoon om de gebruikelijke tijd om kwartier joggenen. En vanmiddag om 4 uur maaien wij weer los met de C-klasse. Ja, dat is, dan hebben ze eigenlijk alle eerlijke zo'n wedstrijden zield. Ja, en dat is wel mooi, hè, dat de wedstrijdorganisatie net stil gaat zitten. Huppatee, we komen hier op de zielen, dus we knallen die zonder wedstrijd direct nog even uit. Ja, en dan hebben we toch wel hele oren omstandigheden als dan dat we nou hebben, zoals de waarsvoorspellingen nou binnen. Ja, dan ziet het toch wel een beetje meer wien. Ja, hij gaat ik helemaal om dan, hè, naar het noordwesten. De wien is nou nog west-zuidwest. Maar dan gaat het naar het noordwesten. Dat betekent dat de baai... Nou ja, de baai wordt net lichter, maar de baan wel. Want we kennen dan minder de lengte van de baai in Broeken, van de midden. Maar laten we vooral net te vieren op een zaken voor u erin. Want we gaan eerst deze wedstrijd dus even beleven. Het is niet zo verraderlijk als het weer. Zeker. Misschien is het wel leuk om even naar het klassement te zien. Dan kunnen we even zien wat er al hier mogelijk is in deze 2 wedstrijden. Je zit natuurlijk op nummer 1 de Engelsman, maar 4 keer in de eerste plak. De Leedse Lies, nou ja, zeg maar 4,4 punten daarachter. Op 2e plak. Die staat dan weer 3 punten voor de Eben Haezer van Willem Kramer. Dus daar is het nog wel behoorlijk spannend. De Vrije Vogel is wat, ik zo haast is het toch het ierzakken juster. Maar dat zande plakje, dat zijn jure punten. En dat betekent dat zij weer gedeeld op het 4e plak staan. Samen met Johan van As van het Zwarte Wief. De Breiberg op het 6e plak. De Iertswel op het zande plak. De 2 gebroeders van Jan Overwiek op het 8e plak. En dan gaan we even naar de tweede kaart. Dat is de Lonneke op het 9e plak. En daar zien we een disqualificatie staan in de wedstrijd van Juster.
Daar moeten we even indoeken, Aasen, in de boekhouding, waar die disqualificatie precies waar komt. Ja, we hielden hem hier juist even aan boord, maar toen wisten we het nog net. En u zie ik net helemaal duidelijk waarom. Nee, dus dat gaan we eens even uitzieken. Dan hebben we de 3 haringen van Thomas de Boer op de 10e plak. De takkomst van Sander Meter op de halve plak. Keurig 4e plakje, juster moon. De singelier van Sjoerd Keizer op 12e plak. Woordwie van Willem Posma, 13e plak. De Alen van Harry Heidsma op de 14e plak. De Taijefte van Egbert Mulder is 15. En Dick Berghemer, maar die Gerrit Inze, is 16e. Ja, en dan weer Beroen. En als wij drok onder het lullen binnen, gaan wij over een minuut echt alweer naar 10 minuten, Scott. Ja, we zorgen het startskip hebben we krijgen emission en we zeggen dat we weer een op een delbaan hebben. Maar daarbij de rode vlaggen. Ja, maar de bovenboei bakboord om. Wat toch vaak voor krijgt wat meer spektakels waren als de bovenboei stuurboord om. Het ermee te krijgen dat er nou de schepen die op stuurboord omkomen minder mogelijkheden hebben om uit te wijken. Ja. Omdat ze over de boei voorbij varen. En dat waren toch altijd wel meer voor bakboord-stuurboord situaties. Nou ja, we hebben wel eens wat protest nu ontstaan kennen. Ja, en dan hebben we van de Moon deze baan. En ik denk dat we vanmiddag wat meer wien hebben, dan zou ze ervoor kiezen om dan de groene vlaggen erin te hangen. En wils weer de toeteriëren voor het 10 minuten. En dan gaan we het 10 minuten los. Dan gaan we het 10 minuten los. Prachtige omstandigheden, nou al. Betiert op deze dag. En het is ook mooi om te zien dat iedereen bij u aan boord volop aan het genieten is van, nou ja, sowieso deze hele week. Maar ook de omstandigheden van Joert. Ja, want we hebben nog al een paar mensen aan boord die van de Lemmer komen. Dus die ben blij dat ze weer thuis binnen. We zullen geen namen nemen, maar de winnen er een paar super emotioneel van de moord. Ze zeiden, dit worden de mooiste 2 dagen van de hele week. Van uw leven toch, zeiden ze? Nou, misschien wel van hun leven. We zitten 9 minuten voor de start. Als je hier de onderste startboei lezen, de pinhand. Voor het eerst had ik Sasje luidt er net heel voordelig. Dus net wat we juist tijdens het commentaar van de B-klas ik wil praten, dat een wedstrijdleider eigenlijk die onderste startboei 1 of 2 graden voordeliger luidt meestal. Zodat de spreiding over de lijn wat groter wordt en net iedereen per se van start bovenin kiest. Nou hielden wij juist hier nog even contact en ja, wij bieden eigenlijk al een beetje dwaande om wat te rekken. En toen zeiden wij van, nou wat Arne mon hier bij de eerste 4 zielt, dan is die kampioen. Maar ja, toen kregen we niet een keer het bericht dat we nog een tweede wedstrijd kregen. Joh. Dus er zit nog net een kampioenschap voor hem in deze eerste wedstrijd. En als we hier even sjuggen naar de baan, dan zullen we daar in het midden van de baan zullen we de start lezen. Dan gaan ze op naar tonne 1, het cruiserak in. Dan gaan ze om de spreader, tonne 2. En dan gaan ze weer voor de wien naar tonne 3 en 4. En dan maken ze daar een keuze tussen. Gaan ze linksom of gaan ze rechtsom. Ja, en als je weer mooi op deze kaart dat we nou echt in de lengte van de baai varen. Deze baai, nou ja, wie vroeger echt een baai en sinds de komst van de Noordoostpool daar eerder wat krompen. Dus als we van een beetje de wien die wat meer naar het noord-noordwesten draait, dan kennen we wat minder de lengte van de baai broeken. Maar dan is het cruiserakkers nog lang zat om er een mooie wedstrijd van te maken. Ja, we zullen die ton 3 en 4 ik mooi dicht bij de Lemmer lezen. Dus daar, ja, daar heel mooi zicht op de scootjes als je daar op de dik zit. Ja, en waarschijnlijk werd ton 4 luid. Dan komt echt wat oerde omjiptes in. Hè? Want dat is dat stukje waar de pijler echt wel even ontwerkt moet. Ja, daar met ze echt even aan de bak, de pijlers. Dus je hier mooi de Lemmer op de achtergrond. Maar daar heb ik al wat meesten die daar al op het dik zitten. En dat ben toch wel de echte scootsie-fans. Eerst ik even zo'n opziekje. Ze pakken disqualificeren. Een beetje naar die luster, Stuart. Ze pakken de starttonnen nog even op. Ze zullen wat omheen varen. Zie dat? En nou zit de wedstrijdleider op het startskip. Die houdt nou precies on deze man in de rubberboot. Hoe vier dat zij precies erop varen moeten. Het zij het welbekende stokje met het wollen tritsje. De rondbroekt ze daarvoor.
Ja, dan zitten we hier nog een 6 minuten voor de start. En tot hoe 4 voor de start mag je Santonne verslepen, Sjoerd? Nou ja, dat? in principe is het zo dat bij het 4 minuten schot de wedstrijd begint. Dus dan moet er eigenlijk wel lezen. Dan moet er lezen. Maar idealiter sleep je er helemaal net meer mooi. Want maar die scootjes duurt het gewoon vrij lang om van de ene kant van de lijn naar de oorkant van de lijn te varen. En als je nou bepaalt helemaal ergens te starten en vervolgens wordt de baan ompast, ja, dan kom je misschien wel net meer uit op het plak waar je wezen wil. Of het plak waar je wezen wil, daar wil je net meer uitkomen. Wielst ik dit sis, snap ik eigenlijk zelf helemaal niks meer van deze uitspraak. Ik denk, ik hou me wieselijk stil. Het wie een beetje Cruyffiaans. En die man die amper te volgen, maar hier wel vaak gelijk. Nou ja, wat Michel, alsjeblieft net maar vergelijkje. Doos is de start laat er net verdelen in en dan wordt sleep maar een tonnen. Ja, maar dat is wel een toevalligheidje. Oké. Zoals Johan Cruijff zei, elke wasbeer heeft een staart, maar niet elke staart heeft een wasbeer. Zo gezegd. Dan willen we nog een 10 seconden voor de 4 minuten zitten. Binnen de scootjes nou dwaande om hun preciesies te zullen komen. Te ziekje. Daar hebben we het schot en daarbij ik de vlag. En dan zitten we in de 4 minuten. Dan ben ik benieuwd of we weer de Lietselies en de Engelsman nauwelijks op kop verwacht kennen. Of dat we toch eens een keer we hebben natuurlijk Willem Kramer al eens een keer als eerste op mijn bovenste boeihand. Ja, het zou echt wel eens leuk wezen. Altijd even een echte outsider is. Dus misschien, ik zie het Zwarte Wief. Die presteert de hele week wel aardig. De start is iedere keer wat minder. Ja, mochten zij er een keer goed bij zitten, dan kennen zij zeker eens een keer sowieso op het podium eindigen. En misschien wel ons eerst om de eerste ton gaan. Dus hier in het midden van het beeld de Engelsman sjuggen en het schotjetten voor de 4 minuten. Ja, en we starten weer maar de buitenomregel. Dus mocht je te petiet starten, dan moet je aan de buitenzijde van de lijn, dus of om de pinhand hinnen of om het startskip hinnen, om die foutieve start weer te herstellen. En nou jij ik juist nog even het commentaar of de nijbespreking van de A-klasse. En toen zei Jaap Jongsma van de gatebaan is, ja, dat moeten we eigenlijk iedere dag hebben, indien mogelijk. Want dat is de mooiste baan die er is. En wat vies je ervan? Daar ben ik het roerend mee eens. Ja, het is toch zo dat in een maar de Olympische de driehoeksbaan dan heb je gewoon minder keuze bij die onderboei. En dat maakt het als het voorop vaast makkelijker te verdedigen. Maar het Vardemiense rak wordt volle minder interessant, omdat het eigenlijk meer gaat om die binnenkant boeipositie te verdedigen. En ja, bij een gate, als je kiezen kennen, dan kan je net dadelijk je binnenkant boeipositie verdedigen, want je moet eerst een keuze maken naar welke boei dat je gaat. Dus dan just het Vardemiense veld, just via de Rupelkoor gaan, naar links en naar rechts daar. Daar is wat meer spreiding en dat maakt het gewoon sowieso leuker om te zien en echt leuker om te zielen. Daar zit gewoon volle meer in. Ja. Nu we nog een 12 hele minuten voor de start zitten. Het is de Engelsman die wel op het track en trace helemaal onderin de startlijn sjurren. Dus die zullen wat meer de onderkant van de lijn op ziekje. De Lietselies die zit daar krek voor, die vaart nou haast de pin voorbij. Die zal wat meer het midden uitkomen. En we zien hier het Zwarte Wief we weer omdraaien op bakboord. Die zitten vrij heeg op dit moment. Ik heb het mooi even zien op de track and trace. Ja, je ziet hier helemaal onderin de Engelsman, zoals aanjoen. En daar 2 scootjes voor het roze scootje de Lietselies. Het is toch de Alen die er vrij leeg onder de lijn zit nog. En dan is het dreig hè, om tussen al die skippen terug te komen om de lijn überhaupt te bereiken. Die zitten er vrij 4 van nou. Je ziet dat
De eerste skippen, ik heb het nog wat beter, Sjen. De eerste Dit is skippen binnen naar de bakboot draait. Wel even een mooi beeld. Het is nog een minuut voor de start en de Lietse Lies die leidt daar al. En dan zal het Azen, denk ik, de Engelsman wezen die daar, nou ja, misschien wel direct en misschien zit er een skip tussen. Maar de Lietse Lies lijkt hier een beetje kwetsbaar. Ja, want ze hebben nou inderdaad nog wat rondte onder hem. Maar er komen nog een paar skippen moest stuurboot aan en die zal er inderdaad onder draaien. Ja, en dat zal de Engelsman wezen. Dus dan hebben we Futten dadelijk dus twee klassementsleaders, de nummer 1 en de nummer 2 deun op elkaar. 4 minuten voor de start. Ja, dan zal nou de laatste maar zal erin draaien. Is het Arne Heerschop die daaronder draait of giet hij er toch voorbij? Het lijkt erop dat het er voorbij giet. Hij giet er achter del. Dan zal die misschien wel wat letter bij de start wezen. Nou, vooral omdat Sander Meter met de takkomst en de dokkemer van Willem Kramer daarboven liggen. Ja, hij moet wel zwaaien dat het de vrije wino had. Wil ze nog een hele minuut voor de start zitten. En dan ben ze toch al je vrij 4 van de lijn nou nog. Ja? Het is eigenlijk alleen nog Sander Meter die... Van de takkomst die maakt het een beetje gang. Arne Heerschop heeft dan wel de mooie rondte om gang te zetten. Deze start is een beetje minder risicovol, maar hij kan nou gang zetten. Zien we daar nog... het scootje top en 12 zien we daar nog eronder draaien. En de shit ik nog hieronder terug. Ik denk dat we een algemene valse start krijgen. Individueel. We het geluidssignaal, dus dan is het een individuele valse start. En dan zien wij hier nummer 15. Dat is denk ik top en wel. Dat is Sander Meter, maar de takkomst. Oké. Ja, die wie ik al vrij betierd. Dat je weer direct. Hij laat je als voorste skip midden in het beeld. Lijkt echt wel behoorlijk valker ten opzichte van de rest van het veld. Zult nou in de gaten hebben en beginnen te vallen om weer rond te komen. Maar het is de Engelsman die toch wel mooi fut is. Willem Kramer. We zien nou wat meer nummers. Nummer 2 en nummer 12. Dan zien we nummer 2 en 12 ik nog. En dat ben Jan Overijk, maar de twee gebroeders. Dat is de nummer 2 en nummer 12. Zien we die hier ik. Dat is Willem Kramer, maar de Ebenhezer. Oké, dat is toch bijzonder. Want Zaggeweldig kwam hij net uit die stad, hoor. En dan hebben we hier draaien maar een valse start. En dan is het even zien wat zij dat terug hebben. Als je daar een van de scootjes is al wel weer omdraait. En waar is Willem Kramer in dit verhaal? Het lijkt erop dat die voorlopig voor eerst aan Tros hield. Het scootje wat hebben we om is going, dat is de takkomst. Want volgens mij is je weer onder het middelste skip maar de Witte Turen. Daaronder, krijg daarboven, laten we het zo zeggen, daar luidt Willem Kramer maar de Ebenezer. Dus het die het allemaal in de gaten. Ja, en het is toch weer Arne Heerschop die hier al een stukje voorlijk leidt. Mooi vrij de wien het. Ik denk dat het zwarte wief daar het skip is wat daar een beetje heel... We zien een protestvlaar al, dat is bij Sieber Gossen van der Velde, van de Iertswel. Het zal dan ik haast op het moment van starten gebeurd wezen. Maar het is het zwarte wief wat eindelijk een goede start heeft en fut bij de topgroep bijshield. En wat nou wel even interessant is, maar ze varen nou op die polder die ik hou. Ja, dan sissen ze daar wel eens dat dat wat een loekende wal is. Ja, maar we zien nou ook dat de skippen daar draaien van stuurboord naar bakboord, Arne Heerschop onder oren. Want dan werk je de regels, kijk even wat door, hè? Ja, ik weet het net helemaal, maar volgens mij maar ze hier het kanaal in shoot. Ze maaien de girl wordt terug, nou de girl zal het einde wedstrijdwetter wezen. Dus dan, ja, als ze daar dan machinaal op aankomen, dan is het op een gegeven moment kersenvrije voor romte voor de wal. En ja, ze zijn net helemaal teruggang, ze zijn al draait. Ja, dat zie je nou ook gebeuren, hè. Deze skippen die moeten draaien voor skippen die daar uit die wal bij komen. Ze komen hier wel op bakboot aan, maar de orenskippen kunnen net verder terug, want dan ben ze bij het einde van het wedstrijdwetter. Ja, en dan kun je vregen voor de romte voor de wal. En dan moet je draaien, ik al kom je op bakboord, je moet dan het orenskip vrijvaren. Het is Arne Heerschop die daar maximaal van profiteert. En hier als bovenste de vrije slag het richting de eerste bovenboei.
Ja, en als je daaronder een stukjes zo'n scootjes lezen. Maar ja, hier hebben we de 2 gebroeders, die gaat hier achter aan de heerskop aan. Maar ik die hier een valse start. Ben die weer omgang? Dat heb ik net helemaal voor de geest. Maar die ben bij mij ben die net weer omgang. Dus dan hebben we er uiteindelijk 2, want dan ben het de Ebenheizer en de 2 gebroeders. En die ben beide net weer omging. En zou dat dan werken wat we juist bij de B-klas net doen, omdat ze het gewoon net in de gaten hebben, of dat ze het er weer net mee eens binnen? Ik heb nog net een protestvlag bij de man kunnen ontdekken, dus ik denk dat ze het net in de gaten hebben. En dat is dan toch wel weer een beetje jammer eigenlijk voor uw wedstrijd. Als je de top het welste zullen het nou in de gaten hebben. Nou gooien ze de scoorten los inderdaad en gaan ze weer om. Ja, dit speelt het eigenlijk onder heerskop behoorlijk in de kaart. Want de 2 skippen die te petiert wienen, die zitten precies tussen hem en de Lietse zien. En daar ondervindt de Lietse Lies nou al behoorlijk lang lijst van ondervoen. En we zien nou denk ik Willem Kramer die weer omgiet. Want die valt daar onder de Lietse Lies. Rugs in beeld. Of houdt hij toch koers? Nee, hij liet het net weer om te gaan. Hij liet een beetje auto van, maar dan kunnen we misschien gewoon de hichten net horen van Lietse Lies die Derek Light. De takkomst die na zijn valse start helemaal de onderkant of de rechterkant van het veld uitgang is. Ja, en wat we hier zien is dat Arne Heerskop waarschijnlijk vrij onbedriegen als eerste om een ton komt. Alleen de Lietselies die erachter komt, die zou wel eens in de knoei komen kennen. Mooie skippen die aan zijn bakboord weer omdraaien naar de boei. Ja, we zeggen dat krijg ik in beeld. Hij is nou krijg ik het beeld waar Arne Heerskop. Hij liet het eigenlijk een iets hegere koers te varen dan de skippen daaronder hem. Dus dan liet het mij dat we deze haast weer opschroeven kennen. En doen dat de goed hier in die stad gewoon net te gretig te wijzen en onder de Lietselies te draaien. Waar eigenlijk die skippen die te betierd wie en die zit al hier onderin. En hij bouwt, ik kreeg wat meer zekerheid in, is boven de Lietselies draait hij mooi de rond onder hem, koe op gang hoe die lijn heen komen. En dan nooit skip treinen litten. Dus we zeggen dat de meeste skippen nog op stuurboord varen. De Ale komt er al aan op bakboord. Die wie wat letter terug de start als de rest. Dus dan is het even hoe dicht dat hij bij de oren uitkomt. We zien hier nou ik in beeld, rugs in beeld, de 2 gebroeders, die gaat weer om. Dat betreft een valse start die zij hielden. En zij zeggen dat voor hun spietig genoeg vrij let in het cruiserak. Dus ja, dan is het wel een heel eind weer om richting die startlijn. Nou wordt het aardig leuk, hè, denk ik. Maar zowel de Ebenheizer als de Lietselies, hoe stiel moet bij die boeion komen en of zij nog les gaan krijgen van bakboordskippen. Buggelieks van het Zwarte Wierf, die azen de klap naar bakboordmaatjes zil. Die wij het lichtelijk tipt hebben, mits hij een goede start hier. Ja, en dat is aan de ene kant voor die ploeg hartstikke mooi. Aan de andere kant kan ik me voorstellen dat het echt een beetje veelt als ja, bliksem, hier we nou maar wat meer goede start in de hand. Dan hier het podium wel in de buurt west. Ken nog steeds, hè, want het is natuurlijk wel Willem Kramer, maar de Ebenheizer die de maximale aantal punten gaat pakken. Als er net weer om gaat. Ja, want wat wij even naar dat klassement zeggen. Als je wij, volgens mij staat het Zwarte Wierf op een 5e plak, gedeeld 5e. Klopt helemaal, op een 5e plakje. Nou ja, en ze zitten echt weer voor de vrije vogel. Als hier Arne Heerskop draait en onbedriegen als eerste om de eerste tonnen gaat. Ja, en hier rug zien we die 2 skippen omkomen en die gaan sowieso net voor het Zwarte Wierf, lijkt het mij. En daarachter is het Eus Nieuwenhuis bij de vrije vogel en daarboven zult de Breibek liggen. Dus kan zijn gatje fine om ertussen te draaien. Dit shot kennen we dat mooi zien en hoe die street hem gaat ontvouwen. Ja, dan kunnen wij denk ik het Zwarte Wierfje wel als tweede noteren. Luid op bakboord, vrij voor op de rest. En dan is het even zien hoe Willem Kramer en
en de Lietse Lies hieruit komen inderdaad. Nou, het is vooral de Lietse Lies die hier misschien wel in de problemen gaat komen. Monsieur, want Willem Kramer die draait al, maar de Lietse Lies kan er nooit tussen draaien. Dat hellie ze nooit, dus die zil erachter Delmutten. Maar gaan ze dat ik dwan of draaien ze ertussen? Dat is vrij riskant, hè, wat ze dwan gaan. Ja, en dan ben dit de nummers 2 en 3 in het klassement. En mochten zij heel veel risico hier nemen, ja, dan kennen zij... Ik hier dit net in, hè, wat de Lietse Lies doet. Ze hebben misschien wel de rugte, want Willem Kramer die begint op het moment uit te wijken, ja, wat eigenlijk net mooi. Die hier gewoon achter Delmutten. Achter die groep op Boer Stuwbord, want hij hindert machine draaien, hinderde de Lietse Lies. Maar ja, weer al protest. En waar is dat protest en wat giet de umpire dan? Wij noteren hier eerst Willem Kramer. Weer een fluitje en wat doet de umpire? Is het dan toch de Lietse Lies die hem kriegen heeft? Ik denk het wel, onder de handgebaren van Jochem Tadema te zien. Ja, dan noteren we eerst Willem Kramer als nummer 3 aan de ton. Mooie valse start. Wij hebben de buttensjoen. Dan Fjouwer is de Breibek. En dan ging als 5e ging de Lietse Lies. Maar die had een penalty kregen, dus die zal nog een rondje met de maatje. Is het vermoeden, hè, dat hij een penalty kreeg? We weten het net helemaal We weten het net zeker. zeker, maar we zien ze druk richting de umpire, richting hun wiezen. En, ze wie net ontzwaaien naar de meesketuus? Nee, dat zeker net. En dan hier op Sai zien we de vrije vogel en op San hebben we dan de Iertswel. En even buiten de Engelsman van Anne Heerskop om, die natuurlijk prachtig op de eerste plek laat. Is het toch het Zwarte Wief die hier de beste zaken doet? Ja, die doet zeker goede zaken hier. Want mocht hij nog opgaan voor het podium in het klassement, ja, dan is een tweede plakje wel mooi voor hem. Dus weer ik in beeld zeggen dat het Woudwief als 8 om de ton is draait. Maar Willem Posma. Jochen hebben dan de tijheften. Dan zie je weer als het ziende de alen eromheen draaien. Maar achterop weer een persoon die wij kennen. Jelte Jong. Ondanks een mindere start toch op een mooi ziende plakje. En dan is het even afwachten wat je als 11e om de tonnen komt. Zodat de 3 haringen wezen? Dat zullen we samen kennen, Sjoerd. Dat... ja, die liggen wel voor de hielpers. Ja, dan komen die hier als nummer 11 om de tonnen heen. Volgetrokken de Singelier op 12. Ja, en als je daar bovenin, rechtsbovenin beeld, dat is de 2 gebroeders. Die liggen nou een heel lijn achter. Zeggen te let dat zij een valse start hielden. En ja, op een heel let moment we hebben omging richting startlijn. Betrekkend race ik dat de Lietse Lies bezig is met een strafrondje, maar dat kost een soort plakken op dit moment. Dus je weer die persoonlijke favoriet, Sjoerd, de Lonneke. Zeker. Op nummer 12. Volgetrokken de Gerrit Insen op trekje. Dan zal Sander Meter hier als 15 om de tonnen komen. En dan als laatste de top en 12. Ja, Sander Meter hier ik op 15. Hier ik een valse start. Eerst ik weer waarom ging. Zegt dat een stukje er als de 2 gebroeders. En ja, het nou de aansluiting alweer voor mij, maar de achteraan van het veld. Dus we hier zeggen dat de scootjes alweer voor de wien richting de onderboeiing gaan. Nou, als wij
even, we hebben ook in Sjen waarom dat de Litselis een strafrondje kreeg. Monsieur hier eronder draaien bij Willem Kramer. En dan hebben wij het vanuit de wedstrijd dat hij hier even krijgt een tikje aan Willem Kramer jouwt. Ja, en op zich is dit, dat er een onvaring is geweest, dat ken. Maar het was is het, dat ik het net helemaal eens ben met de beslissing van de umpire in dit geval. Want Willem Kramer moet uitwieken voor een bakbordskip, maar hij moet ook de Litselis de mogelijkheid Jan om weer uit te kennen wieken voor hem. En op het moment dat Willem Kramer de draai inzet, is de Litselis direct om begonnen. Ze hebben die draai weliswaar net helemaal oud maken, dus daarom zullen ze de straf krijgen. Maar ja, je zou niks ze kennen, Willem Kramer. Toch is gewoon achter die bakbordskip een del moeten in plaats van te draaien. Want bij die draai hinder je de Litselis weg. Dus het is wat een 50-50 beslissing. He, dat de Litselis die draai net het oud maken, dat is weer. En daarom echt terecht dat ze de penalty kregen hebben. Maar dit ging ze even wat slimmer uitspelen moeten. Ja, en zoals wij zeggen op de bewadden, hier Willem Kramer ik nog een valse start. Dus dan is misschien het helemaal het sneu is dat er eigenlijk gewoon helemaal net reglementair starten is. Nee, dus daar zullen ze de hele wedstrijd last van hebben om het zo te zeggen. Want hij kan net samen verdwijnen. Je mag ik net, je zou dan denk ik in de waarom vaart en dat hier iemand naar Willem Kramer daar en die vertelt hem door bist te betiert. Ja, dat mag gewoon net. Er was tijdens de wedstrijd absoluut geen hulp van buitenaf, ook net van de wedstrijdorganisatie zelf. Dus ja, het is sneu, maar waarschijnlijk zien ze de hele mooie hier voor niks. Dus we hebben de meeste skippen hadden. Ja, ze zijn nou een beetje verdeeld, zeg ik even. Sommigen hebben het stuurboord en de oren hebben op bakboord. En dan zijn ze hier misschien al bezig met positionering. Welke tonnen zij onderin pakken gaan. Wils we hier zeggen dat de twee gebroeders eenzaam en alleen als laatste om die bopperste tonnen komt. Dat klinkt wel mooi trouwens. De twee gebroeders eenzaam en alleen. Ja, dat is een mooie onbedoelde woordspeling. Je bent ook best wel wat poëtisch, hè eigenlijk? Ik ken heel goed Sinterklaas gedichten, maatje. Vindt iedereen net altijd even leuk? Heb ik toevallig van een moon, ik heb even bivakkeerd vannacht op een lemmer bij Jens Jongsma thuis. Daar mocht ik op het zolderbed sliepen. En daar zie ik onder de wand echt een gedicht hingen. Ik vind net als dat ik skreun heb. Ik heb nog geen gedichten van Jens Kraan. Ja. Dat gedicht kan wel waar u citeert bij het Louter Scootje volgens mij. Of nou citeert bij het Louter Scootje, misschien kan ik dat beter zeggen. Dan heb ik het idee dat dat misschien een oren Sinterklaaswist is. Juist. De Scootjesjeik. De Scootjesjeik. Dus we daar krijg zeggen dat de eerste skippen aankomen bij de onderboeien. En dan zien we dat daar in het midden van de beeld dat de Engelsman voor de linkertonne kiest. En wat doet het Zwarte Wierf? Gaan die in de achtervolging of kiezen hun eigen paard? Dat denk ik wel eigenlijk. Ja, we zien ze wel inderdaad wat richting die rugtertonne neigen. Want mochten zij nou nog voor de linkerkant kiezen, dan zielen ze wel wat meters om. Dus zij zou je de gijp inzetten. Ja, zeg ik naar de orenboei. En dan kan de fokker mooi, de fokkerloot kan er mooi in lei uit. Zitten zij je wol. Redelijk dicht op die tonnen. Om een beetje knap aan te snijden. Ja, dan word je dat toch eigenlijk wel mooi aan de wien lezen wanneer je om die tonnen heen gaat. Maar dan moet die hele scoortje nog in. Dan is het toch rijkelijk een beetje aan de letterkant. Ja, op deze manier kennen wij geen complimenten, Jan, hè? Nee, nee. In dit soort situaties zijn wij echt net onopkoopbaar.
Dus weer op de track and trace dat de Ebenhazer als tredde om de tonnen gaat. Die kiest ik voor de linkerton achter de Engelsman aan. En dan Breibek die achter het Zwarte Wier van gaat. Zullen de Breibek en de Ebenhazer inderdaad op hetzelfde moment onder de tonnen heen gaan. Het gaat al wat beter en dan heb ik fut je mooi scherm wanneer je beter de tonnen rond dat je fut wat hoger uitkomen. Hier wel even een iets voorbeeld. We zien hier links in beeld even de tussenstand die we bijhouden van ik denk vanuit het finishskip. Dus daar hebben we dus best om dat ze up-to-date mogelijk te houden. Maar in verband met personele bezetting en technologische toestanden wordt dat alleen nog bij de bovenboeien upgedate. Dus raad je hier net van in de war. Nee, want wij hebben op het finishskip hebben wij Irma Lok. Die houdt alles keurig bij. Dat doet zij ik voor de wedstrijdleiding. Zij noteert op de finish hoe de skip mal gefinished binnen. En ik op Twitter. En ik op Twitter en op alle social media platformen. Maar dat zei ik voor IFKS TV. En omdat zij op het finishskip zit en die bloedt eigenlijk de hele wedstrijd bloedt die bij de bovenste tonnen lezen. Zullen wij links in beeld eigenlijk alleen nog hoe de skippen lezen als zij bij de bobbentonnen komen. Maar dat terzijde. Is ik een behoorlijke dagtaak, maar San zegt de skip. Dat is een behoorlijke taak. Dus we zorgen dat de skippen zich toch nog wel redelijk verdelen over de linker en de rechtertonnen. En dan zien we correct dat de skippen die eigenlijk richting de die komen, dat daar ik wil, de nummer 1 en 2 die kwam van nou die kant. Dan is dat straks even nou wachten hoe ze er straks uitkomen. Nou stiet de airco net aan Sjoerd, maar het is je nog goed te doen. Het is een offelijkje. We hebben een mooi het raampje hier, het windje van zee waait je wat naar binnen. Nou hebben wij natuurlijk wel het voordeel dat wij hier alleen maar in de mond hier zitten. Behalve Joet. Behalve Joet. Dus ik ben wel benijd hoe dat vanmiddag komt. Ja, die man al wat klein op een gegeven moment. Sommigen dienen de klingen zelfs uit. Het zwit rijde ik op een hasses. Daarna hebben we een verkoelende plons hier van het kipbouw. En het is de Lietse Lies die nou toch zal proberen om een beetje naar voren te verrotten. Ja, die is bezig met een inhaalrace. Dus we zeggen dat de Engelsman die koos voor de linkertonnen, maar die is inmiddels weddraait richting bakboord. Ja, de links in beeldje het Zwarte Wief. Ja, die liggen daar een beetje achter de Engelsman. En ja, vanuit deze beeld lijkt het erop dat hij de romp verdel gaat. Ja, dus dan is het even de vraag hoeveel meters het hij pakt. Kan het Zwarte Wief nog de ontsluiting vinden of is Arne Heerskop echt los? Ja, hier bij de onderste tonnen hier heb ik al een lietsvoorsprongje op het Zwarte Wief. Je ziet denk ik een 20 seconden tussen de tonronding van de Engelsman en die van het Zwarte Wief. Ja, dus we hier een mooi drone shot hebben van de lemmer. Het strand. Even met je lekker even kennen vertoeven. En die staat weer wel lekker koel zitten. Zullen we wel even een klasje wetterbroeken kennen? Dat is misschien wel even lekker. Dus misschien is er een die dat even voor u verzwaar kent. En natuurlijk komt dat helemaal goed. En dat is net voor de Nighthorst, hè? Dat is net voor de Nighthorst. Nee, want wij nemen dit auto serieus. Ik ga elke dag betiert op bed. Zeker maar zo'n intensieve dag als Joert. Dan moet ik zeggen dat ik hier juist wel even lekker op het terras zit, hè? Oh, en
voor aanstaand Lemster. Mooi voor aanstaand Lemster, ja. Ja, dan is het toch altijd wel leuk om even te zien hoe de scootjes hier al weer door de lemmer gaan. En het is hier ook altijd een hele belevenis. Hè? En zo gauw had zowel bij de SKS als bij de IFKS dat die skippen hier in Lemmer komen. Ja, dat is toch wel indrukwekkend dan. Als we hier in beeld zien dat de Ebenhezer helemaal trofvaart is. En die gaat er naar bakboord. Ja, dat is hier de Engelsman die weer omdraait is naar de stuurboord. Precies op lijn van het Zwarte Wierf. Doordat ik weer keurig, hè, precies in het hart van het kruisrijk te bluwen. Daardoor hadden ze de keuze. Maatje in dit geval net een meter te volle. Dus prima tactisch plan op de auto. Ja, want we hebben het wel vaker zijn. Het is, Zielen is vaak een sport van de minste fouten, maatje. En ja, zij hebben hier toch wel een goede tactiek. Ja, dit weer net een fout. Dus weer onder in beeld het Zwarte Wierfjuggen. Zij liggen voor ons eerst op een tweede plak. Ik ken Willem Kramer, maar de Ebenezer daar dan nog wat bij in de buurt komen. En even los van de ondiepte, maat, we hebben hier ook nog een oren-uitdaging onder wetter vaak, hè? Want we hebben wat een exotische waterplant die hier de Lemsterbaai nog wel eens teisteren wil. Ja, dat is een wetterplant. Daar hinden wij, maar Lemmerhooien hinden we er ook op het lijst van. En dan, ja, die bloedt toch wel, die op een gegeven moment dan lit er wat los van de groen en dan komt er wat omheen en dan bloedt dat wel aardig aan het zwart-tritsje bloedt dat hingen. Ja, dan is het wel zaak omdat er ze nou dan eens even een auto helpen, want dat remt altijd. Het schijnt een oude aquariumplant te wezen die ooit eens een keer door iemand de veert in gegooid is. En dat plantje dat gedijt hier aardig in het water. Heeft er juist reactie op Jens ik een aquarium thuis hebt of? Nee, hij wil een cavia het je. Oké. Dus we hier links in beeld zeggen dat de Engelsman Troddewing hier, dan zal zij op de leenlijn liggen. Willem, je is een cavia. Willem. Hier willen we hier Willem Kramer rugs in beeld zeggen. Maar de Ebenhezer. Is dat het Zwarte Wierf al daar? Ja, dan liep het die achter de Ebenhezer Delta mutten. Ja. Willem Kramer dat goed diert, hè? Die zet voor te draaien. En die draait gelijk mooi, want hij zat de tonnen kennen nog net heel aan. Op zich is dit te begrijpen. Maar als het Zwarte Wierf, hè, die ben maar een soort snelheid rond de tror ging. Had hij nou wat meer snelheid houden en als ze weer vrij naar bakboord draaien kan, ja, dan is dit toch wel vrij risicovol. Maar ik denk dat ze het wel opredden. Als we hier de Engelsman onbedriegen, bij als eerst onder de bopperste tonnetje gaan. Ja, dan rennen die er toch wel een stukje uit. Monsieur, de vrije vogel, die komt er rechts in beeld door. Ik vind toch wel een aardige ontsluiting hè, bij Willem Kramer en het Zwarte Wierf. Moeten we die hier straks in beeld zien komen. Wiels de Ebenhezer en het Zwarte Wierf en het bakboot draaien. Dus we hier inderdaad de twee scootjes maar de Wieterzeil, dat zijn de Breibek en de Vrije Vogel. En Willem Kramer die het Zwarte Wierf behoorlijk via de hoek indrukt. Ben wat hoe die leelijn heen vaart, dat jouw de Vrije Vogel de kans om daar onder te draaien en alsnog de boei te beginnen. Mooi dat er samen het verdedigen wie op het Zwarte Wierf het er door een liedspietje hier op hem zet voor de Vrije Vogel. Ja, hier zien we de Scootsie-fans. Zij zijn al betierd op de dik te vinden. Dus je weet altijd de Vrije Vogel nog net ondoort om ervoor te draaien. Nee, die gaan er achterlangs. En dan, zodra zij het Zwarte Wierf voorbij binnen, zullen zij fut mooi draaien.
Ja, en dan zien we daarachter dan zien we nog de breibek. En die zal dan weer een stukje verder erop varen. Want ja, je wil er net in de vuile wien lezen van je voorganger. Wil je de tonnen misschien al lang aan kennen? Ja, we zien hem hier wel mooi draaien. En dan hebben we hier de Ebenhezer van Willem Kramer. En dan ben die het zwarte wie voorbij ging. En dan hebben we nog even een slag om de arm, want bij Segenbordje nummer 12 zeggen wij omheen gaan. En wij hebben net zien dat Willem Kramer weer waarom is ging. Dus onder voorbehoud met valse start. Toch wel opvallend dat we dat nou voor de tweede dag achter elkaar tjurren. Ja, wij zeggen dat gisteren bij de 3 gebroeders, hè? Ja. Die ik op de tweede plak lag. Ja. Hier hebben we het zwarte wief. Die noteren wij nou op treien. Achtervolgend terug de vrije vogel. Op nummer 4. Toch wel weer knap, hè, dat die toch ik ben naar voren aanzielt. Die kwam krek als zegde bij de bopperste ton. En die zit er nou een plakje 4. Dan had hij toch 2 scootjes voorbij gaan. Daarachteraan zal de breibek komen. Die loopt een krek op 4. Die scoren nou naar 4. Ja, dan hebben we de Iertwel. En de Roestielboord komen de Tajeft en de Lietselies omzetten. Ja, want we hebben krek op plakje nummer 4 vinden we de Lietselies. Maar die moesten na het ronden van de ton moesten zij een strafrondje maken. En we zeiden al, dat kost een hoop plakken. En dan scoot inderdaad de Iertwel naar nummer 6. Een bekend plakje voor hun. Ja, hij volgens mij 3 keer een size en 1 keer een halve. Ik doe het even net te sissen, maar had ik even het en 1 keer een halve, dan best goed op de hichte shoot. En die hebben nog een protest, die is wel. Die hebben nog een protest. U is net bekend, zien wie, maar dat zal in de start gebeurd wezen. Ja, en vaak in de stad binnen dan loeflei situaties. Dus een skip wat van onder omheen gestuurd. Skippen die daar dan boven liggen, die liggen vaak al dicht op een lijn. Dus die willen eigenlijk net omheen, want dan is het betierd. Maar ja, het vervelende is, om die regel, daar heeft wel even omheen te gaan. En als dat net dus, ja, dan het skip wat eronder lijkt genoeg reden om te protesteren. Dus weer de Lietselies sjurren. Giet nou wel zand om de tonnen. Volgen terug de Tajefte, nummer 8. Die ik een plakje pakt. En die ben in het woord wie voorbij shit. Die liggen inderdaad op nummer Johan. Die hebben een plakje flan. Als je daar de takkomst aan komt, die door het wel aan, die ben wel wat jij draait. En die ken ik dan keurig de ton aan. En dan zul je toch wat minder meters dan de oren. En daar was hij. Even wie komt hier van boven? Is dat de Lonneke? Dat denk ik wel. Dat liet het mij de Lonneke. Maar dan is Sander Meter toch de Gerrit Iens en dan heb ik hier inderdaad de Lonneke. 3 haringen voorbij gaan. Ja, de Lonneke noteren wij op 10. Achtervolgen terug de Alen, nummer 11. Dan heeft die een plakje verlen, die loopt een krek op 10. En dan komt er achteraan Sander Meter. Maar de takkomst op 12. Die loopt een krek op 15. Dan bij die 3 skippen voorbij zielt. Dan hebben we daar
achteraan. De Gerrit Iensen. Op nummer 13. De Leuten zij krijgt ik. Ja, hier hebben we onze leader van deze wedstrijd. En ik leader van het klassement. De Engelsman. Soeverein aan kop. Soeverein aan kop. Ja, en dan moet je na deze wedstrijd maar hun slechtste oude loeken. En 0,9 giet er dan nou? Dan denken wij dat er een 0,9 nou giet, zal het nou luid. Als je weer de 3 haringen, die komt hier op het ton aan en dan lijkt hij er nog een beetje onder, lijkt het, vanuit deze camerapositie. Ja, je zult je kip nou omheen gooien. Dan zou je er maar een opzetten eromheen moeten. Als je het, dan giet er op de rompsnelheid giet er nog wat vooruit. En dan giet nou de meester voorbij en dan is het zaak dat je nou de grutskoort loslaat. Zodat net de achterkant van het skip nog op de tonnen druwt. Nou, het vakje weer een beetje aanlopen zodat de kop er mooi omheen gaat. Hartstikke mooi. En dan noteren we hun op nummer 12. Sorry, nummer 13. Dan krijgen we daar achteraan nog de singelier. En dan zal daar achteraan komen nog de 2 gebroeders. Weet ik nog net echt ontsluiting te vinden achter het veld weg. We komen natuurlijk wel een heel eind van achter, maar het is zaadje. Daar wat in niemands land zielen, zeg maar, ja, de gewoon altijd vrije wien. Dus dan zoek je zeggen dat je wel op een gegeven moment wel weer de ontsluiting wat vinden kennen. Ja. Het is al een heerskop die toch weer een mooi gat creëert. Ja, die is al bijna weer bij die onderste tonnen. We zullen hem al langzaam omheen sturen. Ja. Zullen we even voor de linker tonnen kiezen. De rechterkant van het veld. Dat heb hem, krijg ik goed ding. Toen is hij wat uitroen op zijn achterlopers. Ja, en dat vindt natuurlijk ook Willem Kramer die daar de winst behellen, hè, ten opzichte van het Zwarte Wief. Dus hier naar de tonnen sturen. Het is hier nog een beetje rond te lezen, maar het is toch wel een veel betere tonronding dat we zou passeren. Dus weer de 2 gebroeders om de bovenste tonnen gaan. Rint wol een beetje in, heb ik het idee. Maar binnen er nog net helemaal. Ja, dan moeten die nummer 2 aan treien moeten dan nog naar die onderboeiend daar. En dan zit Engelsman alweer een heel eind in het kruisrak. Ja, dan rint hij er toch wel echt uit. We zullen het Zwarte Wief nou de gijpjes zetten, dus we krijgen hier weer een splitsing tussen de nummers 2 en 3. Skippen erachter, Bloem nog wat in het midden van de gate liggen. Dus er zal nog een keuzemaatje straks. Waarschijnlijk hebben ze die aan boord al lang makken. Dus hier Willem Kramer onder de tonnen Schengen. Dit is net geweldig. Net geweldig. Koer wat dichter op de tonnen. Wel keurig de scoort aan wanneer de achterkant bij de tonnen is. Maar ja,
je wilt toch iets dichter daarop. Ja, Maar het ontstiet vaak, denk ik, doordat de skippers wat te betiert naar de tonnen tab beginnen te sturen. Hè? ja, ze moeten wel... ze moeten een beetje rond inbouwen. Dat liep het soms wel wat apart. En dat is wat onnatuurlijk misschien. Want je wil zo snel mogelijk naar die tonnen ta. En je bent er bewijzen van eerst wat van oud sturen en daarna dan in eerste greep naar daar. Ik ben zelf geen skipper. Maar ik heb dat wel eens een skipper jaren 6 inderdaad. Nou, hier moeten we maar helemaal naartoe beginnen. De vrije vogel op nummer 4. Dat hier toch wel een beetje rond te lezen. Ja, dat zou je ziet hier strik al een paar keer. Dit is toch iedere keer is dit 10 meter en dat je dat 10 keer in de wedstrijd terug, ja, dan kost je dat 100 meter op de finish. En je hebt dan ook nog een bultlijst van degene die voor je leidt. En dat maakt het een onheerschap, maar ik vind bijvoorbeeld echt een sterke jerger. Dat maakt het die skippen echt gewoon dat soort foutjes eigenlijk nooit mooi zien. Nee, die doen dat, die ben er wel steady en sterk in. Nou ja, en dat betekent net dat dat nou echt per se de dingen binnen die kampioen maken, maar het jouwt wel aan dat je altijd oeral de beste in wijzen willen. Alle lietse dingetjes bij elkaar optelt. Als we daar de Breibek ik links uitje gegaan op platje nummer 4. Daarachter zullen de lietse lies wijzen, denk ik. Die zal dan op size lezen. En dan kiest hij iets wel, kiest voor de rugtertonnen. Zo. Dan hebben we er achteraan zien we de tijheften. Die noteren wij op plak nummer 8. De Hilpers. Hier zien we dat de scoort al aan binnen, maar dat ze nog net helemaal op koers leiden krijgen. Dan moet je misschien wel wat de volle gang uit skippen bij. De Engelsman die inmiddels weer kozen heeft voor de bakboordklap. Liek het niks oors te doen dan krijg. Nee, maar misschien dat we even naar uw strekken trace kennen. Dan kunnen we eens even zien met zwarte wief daar is. Die is vanzelfs helemaal de orenkant uitgegaan. Ja, dan is het wel even spannend hoe ze straks weer bij elkaar uitkomen. Is Schubbers, hè? Is in de polder die gewoon. Ja, en dan zie je wel eens dat hij wat lookt, dat je dan een hegere koers kan ervaren. Dat is net altijd iets, hè? Daar links in beeld. Dacht ik Lietse Lies. Bezig maar hun inhaalrace. Hier zien we dat de Engelsman zich nergens zwaarder hoeft te maken. Nee, die rint je toch alleen maar via de fut. Daar de tonronding van de Alen zeggen. Hier dacht ik de vrije vogel werd hetzelfde ding aan als in het vorige cruiseraak. In heel waar de maar je zei hoe staag waar het cruiseraak. Zwarte wief. Krijgt op nummer 2. En dan valt het niet toch wat ouder hoe die daar bij die dik waar komen. Ik vind natuurlijk wel zo dat de voorspelling
Zo wijzen dat die wien rug soms zou draaien en uiteindelijk het noordwesten gedurende draait. Dus misschien heeft hij dan al zijn eerste peergraden naar rechts te maken, die wien. Ik zou krijgen Zwarte Wief krijgt tot nummer 2, maar dat wie in het begin van de wedstrijd zo wie krijgt natuurlijk nummer 3, hè. De Ebenhezer wie voorbij. Ja. Hier hebben we de Ebenhezer. Die varen krijgt als de pas. Varen zij helemaal terug tot zij de leenlijn te pakken, hè. Kent je mooi Sjen. Ze gaan net heel lang met worry voordat zij de draai inzetten. Wij hebben dan vaak de tredderscoorteman die shut wanneer de tonnen achter de roef is. Dan heb je een bepaalde hoek dat je vaak de tonnen dan in één keer rinnen kennen. Oh, dit kiet ik net helemaal goed, Jere. Dit zijn de 3 haringen en de Gerrit Injersen. Volgt direct nog een protest uit door. Ik vind de man vrij rustig aan het helm houdt. Dus Je krijgt ook mooi Shen, hè, trouwens, die verschil in skippen. De 3 haringen is een volle, platte, volle skip. Gerrit Injersen is een volle groene skip in de kont. ja, dit zijn toch wel grote verschillen inderdaad. En dat komt dus net omdat vroeger die scheepsbouwers dachten van voor die wedstrijd Zielerijk hebben we beter dit of dat, hè, want dat past beter bij de zielformule. Nee, het ging vroeger gewoon nog maar vracht, dus daar liet je echt je skip op bouwen. Volle skippen die wat breder en wat voller binnen, daar kan meer lading in. Maar die kan minder het varen. Dus dat wie de afweging die ze vroeger maatje moesten. Ja, nou hebben ze de zielformules daar wat op aanpast. Dat zal ik er een poging doen om alle lieke hut te varen. Ja. Zodat het puur op kwaliteit aankomt van skipper en bemanning. Dus weer de Engelsman die zet de draai in. En dan, volgens mij weer het Zwarte Wief die daar net heel gek vier achter zit. Dus zou die dan weer Willem Kramer voorbij scharrelen. Dat is dan nog wel even spannend. Verleden zij krek in die slag dat plakje aan Willem Kramer. Maar zal ik hier nou wel wat dichter bij elkaar te komen? En dan zullen we dat de Engelsman en de Ebenhezer redelijk in lijn liggen. En dat de Engelsman nog een beetje oer heeft. Dus hij zou hem er in theorie wel onder kunnen draaien. Weer de Engelsman weer. Wederom op nummer 1. Ik denk wel dat ze dat wang in, hè? Ja, je ligt het erop dat ze meer de mooie voordraaien. Ja, dat draaien ze inderdaad. En dan is zij het tweede plakje weer om. Ik hoor er zelfs nog een beetje boven. Maar zal er nou vol gas naar die tonnen gaan? En dan zal ik heus niet in huis, maar de vrije vogel hier ergens in de buurt zitten. Want die gingen ze pas nog op de 4e plak. Ja, die kiest voor de slag terug de maar heen, op bakboord. Dus die zal straks vanuit het stuurboord hier in beeld komen. Achter de scootjes zullen we dan nog de Italië aankomen. Tussen achter de nummer 2 aan het rijden. Maar er wat meer boven de breibek.
het Zwarte Wief. Wederom terug op 2. Achtervolgd door de Ebenhezer op nummer 3. En daarachteraan zal komen de Vrije Vogel. Ja, dan is het de Lietse Lies die daar als onderste van die twee skippen met op bak wordt aankomt. En die moet dus nog even zijn best van om die boei te berennen. Ja, die zal wat meer hichten moeten houden. Bij Trodde wat minder gang rent. En dan zal de Breibek er steeds meer oerheen rennen. En dan krijgt hij toch wel steeds meer last, de Lietse Lies. Dan wordt het voor haar nog wel even spannend. Altijd hun lukt om die tonnen te halen. En ik die iets wel die zullen maar zijn melden bij deze boei. Die zullen stuurbord aankomen. We hebben de Vrije Vogel op nummer 4. Zie je dat de fakkeloot ik bij het Zwarte Wief erin gaat. Dan komt daar aan de Breibek. Op nummer 4. En Tersje Siebergossen van de Velden. Ja, die ligt hier al wat del te houden, dus die gaat achter de Lietse Lies langs. Oeh, en bij de Lietse Lies begint het vakje nou al te slaan. Ja, die zal toch het botlast hebben van de Breibek, ik. Als die straks fut is, dan... Nou, valt er wel wat vol, maar dit is een aanjer. Even zien hoe die... of die de boei helling in. Ja, die gaan nog wel scrapje. Dat is het gevaar, hè. Als je hem nou ook al omheen stuwen. Ja, dan maar hel is die gang uit het schip. Als je de umpire er alweer achter varen. Als overroekt er het gevaar. Als je het vakje helemaal klapper in. En hij heeft weinig gang. En ik zie Brugossen van de Velden komt er weer aan. Die zet er maar een bultgang overheen gaan. Ja, nou is het... wel wat afstand tot de ton. Nog, gelukkig. Een stukje boothandeling om deze tonronding goed te doen. En om net op de tonnen te komen. Misschien ze dat redden. Wij kennen dat net helemaal goed zien. Maar ja, Nou. Als die boei begint te draaien, dan weten we genoeg. Ja, volgens mij. Mart? Ja, ik ben er bang voor. Ik denk dat dit net te ontkennen valt. En wat zeggen we dan? Ding dong, op het ton. Ja, daar is het fluitje en de reden vlaren. Shup. De umpire, streng maar rechtvaardig. Ja, dan noteren wij de iets wel als nummer 6 werd. En dan de Lietse Lies als nummer 6. Maar die zal een rondje met een maatje. Als je hier links in beeld vol de Lietse Lies nog op nummer 6. Het wordt aanpast bij de bovenste tonnen. En hoe zij bij het finishskip der Del gaan. Dus dat zullen we nou net aanpassen. Maar dat wordt later weer aanpast dat we weer bij de bovenste tonnen binnen. Ja, en dan kunnen wij het net helemaal goed zien. Maar misschien kunnen we even naar de herhaling zien van die tonronding van de Lietse Lies. Wat hij er nou ook echt op ziet. De umpire heeft al beslist, maar misschien kunnen we het zelf weer waarom zien op de beelden. Als je het net helemaal, maar dit liep het toch haast wel. En dat heeft de umpire action, hè. Dus ja, dan is er geen ontkennen meer aan. Nee, dan is er geen ontkennen meer aan inderdaad. Dus we hier het woord wie even terug in beeld hebben. Achtervolgend door de alen. Ja, en dan heeft die een paar platjes pakt.
Volgend door de Lonneke. En dan ben die ik misschien wel in als het waard pakt. Ik heb even net helemaal zien of er nog een tussen om de ton is gang. Maar dan noteren we eerst het waardwier op 8. Dan de halen op Jochen. De Lonneke op 10. En het is trouwens hier achter. Oeh, hij is hier in beeld trouwens. De top en twelsters die daar mooi heeg zitten. De 3 haringen en de Gerritinissen daaronder. Die waarschijnlijk die boei net berinnen kennen. Dus gaan de top en twelsters dan van hun laatste plak komen naar die valse stad. Ja, wat zo krijg ik al aan, Joest. Die hebben natuurlijk mooie vrije wind de hele tijd gehad. Dus dan... Want dat we dit sassuren, dan gaan deze onderste treien, de treien ruchter in beeld, die gaan die boei net heli. Nee, en dan komt de 2 gebroeders ik nog eens mooi op bakboord aan. Dus dan hebben zij ook nog voorrang op deze skippen. Wanneer zij hoe stuurboord draaien. Dan gaan ze in één keer van 16 naar 13 als dit slaat. Dat is voor het gevoel toch altijd wel lekker als dat lukt. Zeker, hè? Zeker als we beseffen dat ze haast al bij de bovenboei wien toen ze erachter kwamen dat ze weer om moesten. Ja, dan heeft zij een knappe inhaalslag maken. Maar dit wordt ook nog wel even een interessante situatie voor de umpire, denk ik. Want dat we hem er een blauwe mutten. Want volgens mij, als je de eerste daar als je, de singelier, die had al in de gaten van wij kunnen net wachten tot we draaien moeten, dus we zullen zelf rond te creëren moeten om te draaien. Die zullen dan nou haast de draai inzetten, achter de 3 haringen beginnen te draaien. En dan mag de 3 haringen dus net draaien op het moment dat hij in het aanvaringsgebied van de singelier leidt. Maar dat kan dus betekenen dat hij voorbij de boei zullen moet. Want hij begint nou te draaien, maar ik weet net of dit helemaal mooi volgens de regels. Nee, want dan hebben we daar ook nog de 2 gebroeders die eraan komt. En staan ze sowieso achter Delmutten. Die loopt op bakboord. Het is gelokt dat de singelier net genoeg gang heeft om in de buurt van de 3 haringen te komen. Maar het zijn de top en twelsters die hier koopman binnen in deze situatie. Die noteren wij hier nummer 13. Voor het gevoel. Dan heeft zij toch 3 scootjes te pakken. En dat is voor het gevoel wat we krijgen. En dat is wel lekker. Dan zal de 3 haringen hier als fitje om de tonnen komen. Volgetrokken de singelier. En dan heb ik de Gerritinissen er nog ergens. Ja, dan die krijgt de hele tijd op een treetje in de plakje. Ja, dan heeft zij toch 3 plakken verlen. Komt de Gerritinissen in beeld. En die komt dan weer. Oestje wordt op een singelier gewoon. Ja, zij zal daar achter Delmutten. Nou, ik betwijfel het. Ik denk dat ze hem er gewoon tussen draaien in. Maar is daar rondte. Dit ken het. Dit ken absoluut net. De umpire luidt er al bij. Nou, stek die vlagen maar omheen. Dit is een vrij duidelijke situatie. Ja, en ik vind het altijd moeilijk te begrijpen. Hè? Waarom neem je nou zoveel risico? Maar had je in je achterrollen hebben dat je een straf krijgen kennen. Misschien protesteren ze net eens, de singelier. Dan komt de Gerritinissen hier goed waai. Maar waarom neem je dat risico? Want je weet, zo'n strafrondje dat kost zoveel meters. Als je een strafrondje maatje met, dan weet je in ieder geval zeker dat je nooit weer aansluiting vindt. Ja, dat gaat hier al om het laatste plakje. En natuurlijk, voor ieder plakje wordt strijden. En ik jerk het schot van de finish. Dus we zeggen dat de Engelsman nou voor de ruchterton gekozen heeft. En ik het zwarte wief ding, dat krijg ik de hele tijd. En die volg je.
En Willem Kramer, giet we de andere kant uit. Willem Kramer kiest weer voor de linkertonnen, voor de rechterkant van het veld. Ja, want misschien ik wel even goed om te vermelden dat wij hebben natuurlijk wel in de gaten dat de Ebenezer te bediend starten wie. Maar ja, dat betekent net dat ze dat op het Zwarte Wief weten. Dus die zitten gewoon nog volgas in de strijd met de Ebenezer. Ik zit er nog steeds in de strijd. En misschien je bij de single hier toch een protest vragen. Ik weet net of de umpire die ik shut. Dus misschien dat er daar net dadelijks een oordeel het maken. Slordig ietsje van de single hier. Die hier even wat jij daar protesteren met. Je wordt de gijpje zetten terug de Gerrit Iensen. Ja, zoals het al zei, dus ja, we krijgen al het schot van dat de finish erin leidt. Nou is dat nog net helemaal bevestigen, maar ik heb alle vertrouwen in die gehoor. Ja, of het wie een lokale jager die hier in Noordoostpolder een gewos uit de lucht zitten, maar... Ja, dat ken ik nog. Ja, die ko hing het er nog steeds. En die bloed waarom komen die koop. En het is hier Willem Kramer die al vrij betiert weer de verkozen heeft om uit te draaien waarom naar de Polderdiek daar. Is je weer linksonder in beeld. Die is weer draait naar bakboord. Kirsten krijgt de hele tijd voor om de stuurboordklap helemaal trot te zetten. Maar kiet nou toch terug het veld heen. Ik richting de Polderdiek. En ik denk toch dat dit wel een meter kostje ten opzichte van het Zwarte Wief. Maar dat zitten we even maar de slag om die arm. Ik ken het alles helemaal zien. Ja, en als je weer nou een saaisoetjes nog op de onderste ton aankomen. En als je weer daar de alen helemaal midden in beeld lezen. Ja, die heeft straks toch wel iets probleem, hè? Om beide ton wordt er toch wel redelijk aan de buitenkant. Ja, dus dan zou ik zeggen dat ik hun weer hele die de loot er maar van stuurt. Ja, de rem erop, zodat je keurig kan aansluiten. Ja, want dat je straks boord aan boord lezen en je moet het dan nog samen in orde draaien zetten, ja, dan lig je er altijd onder. Ja. Dus weer de Ebenezer hebben. Die dus tegelijk met het Zwarte Wief van mijn woei heen ging. Dus hoe komen die azen weer bij elkaar? We hebben de Engelsman. Ja, Zeens soeverein aan kop. Keurig de hele tijd bij het veld blijven. Hier en daar een tussenklap maken. Als de confrontatie krijgen tussen het Zwarte Wief en de Ebenezer. Ja, die zat dicht bij elkaar uitkomen. Dat je net helemaal duidelijk in beeld. Ja, hier hebben ze. Mooi. Het is toch, ik zie het ernaast, het is toch Willem Kramer die gunstig eruit komt. Ja, en dan dwingen zij het Zwarte Wief om hoe slecht te gaan. Dat zij goed bakboord lezen. Ja, en in dit geval ken ik dat heel goed begrijpen. Dat het Zwarte Wief besluit om mij te draaien en net om erachter deel te gaan. Want ze komen zoals bekend aan ze weer bij het einde van de wedstrijd wetten. En dat ze dan weddraaien met, dan luidt het Zwarte Wief weer boven de Ebenezer. Ja, als zij helemaal terug gaan tot het einde, kennen zij bij rond voor de bal vrije. Ik ken op dit shot net helemaal zien hoe ze er inderdaad naast elkaar liggen. We draaien er nou wat meer omheen. Hè? Ja, als we misschien was joggen, dan
Willem Kramer giet alweer maar de Ebenezer. Die draait al. Ik denk dat op het Krekzuiden het verhaal van de Romte van de Wal ik net helemaal opging. Want volgens mij bieden we ook genoeg Romte om de rechterdel te kennen. Het Zwarte Wief. Ja. Als we hier de Engelsman weer in beeld hebben. Die dus het op wal is om van de Midjal de titel binnen te slepen. Ja, dan zien we zien concurrenten. Als we daar even naar sjuggen. Dan hebben we Jochem Tadema. Die leidt op dit moment op een zonde plakje. Moest nog een strafrondje maken. Dus wij hebben nou op dit moment, even net duidelijk waar er op dit moment leidt. Ja, dan hebben we Willem Kramer nog. Die leidt op dit moment op een tweede plak. Maar waarschijnlijk maar een valse start. Ja, dus en die zien minste wedstrijd wien. Die zien wedstrijd wie een fjouwer. Dus die moet dan voorlopig eerst fjouwer telling in. Ja, dan komt er op 16 en we krijgen het Zwarte Wief, die krijgt er 2 bij. Nee, want we hebben het klassement en er is nog geen oude want dit is een 5e wedstrijd. Ja, maar als je Willem Kramer die stiet op 12 punten nou, die krijgt er een DSQ of een OCS bij, dan komt er op 16, want die fjouwer. Nee, ik moet wel even de goede dingen zeggen. Hij bloot op 12. Hij bloot op 12, omdat ze na deze wedstrijd hier nou mooi lukken. Wil ze weer de Engelsman in beeld hebben. Even een close shot. Zij ben bijna bij de finish. En ik zal alvast een tipje van de sluier dan. Ik ben er eindelijk achter wie Jorge is. Daar ben ik heel erg blij om. Dus dat zullen we van de mindjes even uitgebreid bespreken op het moment dat zij op kampioenskoers lezen. Ik heb er toch wel een beetje wekker van line. Dan delen wij dat gevoel, maar. Maar jij is hier al kloppen op het skip. Ja, dan is dit toch wel weer een prachtige wedstrijd. En de bleedskip. En dan zullen zij het toch wel weer naar een onbedriegen, een heel creërs eerste plak. Ja, foutloos. Foutloos. We zegen het bij de tonrondingen, we zegen het bij de start. Het is wederom Joet, de terechte winnaar. Ik sprak van een weekend met een niet nader te benoemen scheepsbouwer. En die zei, dit kan volgens de tredden worden die de C, B en de A achter elkaar wint. Nou ja, dat moeten we nog maar in beleven. We houden het eerst bij de C en daar is hij heel goed op wijs om daar het kampioenschap binnen te halen. Zijn 5e Dajo-winning al. 4 wedstrijden al, 4 keer een Dajo-winning. Als we hier de Ebenezer in beeld hebben. Zij ging hier op naar de finish. En dan gaan we eens even scannen, hè, want dan krijgen ze waarschijnlijk net een scot op een finish. Nee, en dat is dan even, of we daar misschien even een goed beeld van krijgen. Want, ja, dat is wat sneu, maar dan zullen we echt voorzichtige teleurstelling zijn bij Willem Kramer aan boord waarschijnlijk. Bijna bij de tonnen. Dan loopt het Zwarte Wief er vlak achter. Ja, ik wil even mooi om straks een reactie te zien. Hè, die eindelijk eens een keer op het podium. Die draaien ze terug de finish. Ja, er gebeurt niks. Ja, we zeggen de adviseur al, wat gebeurt hier, hè? Ja, ze snappen het zelf ook niet helemaal. Nee. Ja, dan is dat toch wel heel erg sneu. Dan zien ze hier als tweede door de finish, maar worden zij net uitskaten omdat zij... Misschien kunnen we nog heel even naar het Zwarte Wief, hè? Dit is een ploeg zo blij wezen. Tje, prachtig. Eindelijk hebben ze hem te pakken. Dan zie je toch wel een beetje opluchting. En dan pakken zij hier de tweede plak. En dan zal er achteraan zal de vrije vogel komen. Die zien we hier nou links in beeld. En dan wij het wordt nou weer even over aan Maaike. Die voor op het skip stiert. En weer even een skipper zal ondervreden. Sjoerd en Mart, bedankt voor je commentaar van de C-klasse. Die woen is terug de Engelsman met Arne Heerschap en bemanning.
Ja, een verrassende winnaar, Arjen de Jong, skipper van de Grietje Obers in de Grutte A-klasse. Wie de verrassing dat de Engelsman hier als eerste door de streek gang? Nee. Nee hè? Goeie start. Goeie start. Het skip erin gewoon, dus nee, niet verrassend. Nee. Als tweede Willem Kramer, maar de Ebenhaezer, maar die werd net afsketten. Wat is er gebeurd? Vals starten en dan moet je weer opnieuw beginnen. En dat heeft zij dus net in. Dus dan wil je net afzitten. Hier zit net in de gaten? Nee, dat denk ik net. De oorzaak zie je net terug. Want het is zonde voor de wedstrijd dat je dat doet. Ja, wat is dan de stemming aan boord als je hier op de finish komt? Zwierkut. Ja. Ik mag het zeggen, maar het is wel zo. Ja. Het is wel flink balen. Want wat ik als krijg zei, de Shields uiteindelijk de hele wedstrijd Shields naar voren. En dan wil je net uitzitten. Dus dan heb je eigenlijk Shield van niks. Ja, het is sneu, spietig en was het zaist, zwierkut. Ja. Als derde Johan van As, mooi het zwarte wief. Mooie wedstrijd, Zielt. Ja, nou, leuk voor ze, want volgens mij is ik wel even nodig. Dus, en doordat de Willem Kramer nou Santje punten krijgt en Jochem Tarema nou ik achter ons zit, hebben we het klassement voor de nummer 2, 3 of 4 voor. Wel leuk. Ja, dat is wel leuk voor het zwarte wief natuurlijk. Ja, zeker weten. Nu neemt het al even Jochem Tarema, mooi de Lietse Lies. Ja. Goed mooi. Wat gebeurde er deze wedstrijd? Hoe heeft ze Zielt? Ja, foutjes. Heel veel foutjes. Ja? Ik denk dat hij de hele week wel goed zielt. Maar je hoort fout. Ja, wat voor fouten maakt het er dan? Ja, op het tonnen had te zitten en hij hier volgens mij er nog een foutje. Hij moest nog een rondje draaien. Dus ja, zonde. Ja, gewoon een medaille of hoe kan dat? Ja, dat kan gewoon. Het zijn uiteindelijk die jongens die beginnen ik weer voor het eerst. En hij is zeker als skipper. Dus uiteindelijk moet je fouten maken om daarvan te kunnen leren. Dat is hoe het werkt. Je kan nooit een hele week lang foutloos zielen. Je maakt altijd wat fouten. En dat moet ik, want de mus van die fouten moet keihard leren. Ja. Dus. Ja, als we even naar de Grutte aansjoggen, Westo zelf in Zielst. West is er nou in het algemeen klassement? Nou, juist staan we wel mooi voor. Dat wel een beetje boven verwachting. Ja, dat is heel leuk. Ik zei eerst, het zijn die jongens, het zijn een bemanning nog van, als je er nog even goed bij zitten, dus juster, dan hebben we sowieso het stukje, dan ben we iets safer om gewoon volgend jaar weer in de A-klasse mee te zien. Want daar ben je toch altijd een beetje mee bezig van er moet gewoon een goede reeks varen. Maar dat we juist het werden, dat we toch wel een mooi hechterpunt. Ja, ontzettend knap dien. Ja. Want de koest inderdaad wel broeken. Het weer een welkom tweede plakje. Wat dien je hem oors als jij deze week? Starten. Ja? Ja, klopt. Jongens, hoor ik al van wat voor die starters, die moeten wel even beter rijden. En dat klopt ik. En ik heb sneun op hielp me en in Staveren zit ik er gewoon net bij. Krijgt even oren dingen dient en daar heb ik me toch wel wat in proberen te herpakken en dat slag aardig. Dus dat wie in Sleet wie het goed. We werden een beetje hinderen, we werden daar gewoon heel erg hinderen door Emanuel. En de Juster weet ik, Juster weet ik goed. Of nee, bij Igenbregen hier in Valstad, maar kwamen we op zich wel vrij goed weer naar voren. En Juster weet uit het boekje. Weer fantastisch. Ja. Dus dan dingen oors nou bij de start? Zie ik eens de oren tactieken nu het weer starten worst. Hoe pak je dat om aan? Nou, ik heb altijd wel... nee, dat net. Nee, het is gewoon timen. Timen. En soms dan heeft wat skippen om die hinnen. Soms krijgt even een oors door het dan hoe ze het zelf zoest van. En ja, dan komt soms gewoon net lekker uit. Nee. En dan daar dat alles met de maatjes in. Ja. En starten is gewoon het allermoeilijkste wat er is, maar wel het allermooiste en het leukste wat er is. En dat is wel. En Juster pakt het gewoon hartstikke mooi uit. Ja, die start is ontzettend wichtig voor de rest van de wedstrijd. Ja. Maar dan moest het ik nog volhouden. Ja. En dat slagen we net elke niet, want we hebben meer varen die het wel achterin bedarren. Wat heeft nou oors die om toch dat goede plakje voorin vast te houden?
Nou, ik denk dat we dan wat meer naar voren gaan moeten. Wat meer een beetje terug in de tijd. Want wij binnen van het winter bij wij, maar de hele bemanning bij wij hartstikke goed bezig geweest om dat skip wat in te kotsen, om hem wat lichter te maken. En daar hebben wij, ik denk wel haast 3 maanden tijd van nodig gehad. Waar ben ik pas heel laat begonnen. Maar ja, dit wie eigenlijk wel de wens is, maar om een lichtwaard toch wat makkelijker en wat beter stand te kunnen houden in die grote A-klasse. En dat Juster dus wel echt naar voren kwam. En jij Juster ik, ja, dat is gewoon echt kicken. Want daarvoor doe je het en daarvoor stek je de tiet er heel erg in. Dus ja, fantastisch. Dus dat is eigenlijk wel de reden waarom dat wij het misschien, ja, ik denk wel zeker dat wij het wel vers kunnen houden. Want ja, uiteindelijk de trim is in dat opzicht gewoon nog steeds hetzelfde. Het is kijk even wat wendbaarder alle keer. Het springt alle keer even wat makkelijker aan. Maar dat is gewoon ja, echt heel erg leuk. Ja, het ziet ik volle mooier dan. Ja, dat ziet echt wel heel erg. En voor het vertrouwen in de bemanning en het vertrouwen voor mezelf en het vertrouwen in het skip. Wordt ik alleen nog maar grutter. Want ja, wat ik zeg, we hebben een kort voor zo'n dan is het nog. Ik ben nog steeds ontzieken naar een bepaalde balans in mijn alles en nog wat. En dan jouwt dit wel even een goed vertrouwen voor jou, ja. Ik voor morgen. Ja, ik voor het team inderdaad Ja. was het zoist. Ja. Ja, als we nooit algemeen klassement sjoggen, doe ik in de minste wedstrijd ouwloeken. Als je het en morgen nog hele goede wedstrijden zielst, kist dan nog in de top 3 komen in het klassement? Ja, wij staan 4 puntjes achter nummer 3. Dus dat zou wel theoretisch goed kennen. Als me die vraag begin van de week eens stellen, dan zoek ik van waar is dat door? Ja. Maar dat is gewoon wel even de realiteit waar wij nou staan. Ik als ploeg zijn, als koetsers zijn, als skip zijn. Maar het is hartstikke leuk en heel mooi dat je daar staat daar ook op praten. Ja. Dus ja, wat ik zeg, het is gewoon daar voor daar even zien. En je moet er gewoon weer goed bij zitten. En dan ja, dan zullen we verder. Ja, maar dan is het kist wel steeds dat het eigenlijk boven verwachting is. Ja, zeker weten. Tuurlijk heb je een droom. Je hebt een droom om kampioen te worden in de jaarklasse. Dat is de droom. Maar uiteindelijk moet je wel realistisch wezen. En dit is denk ik realistisch. En Dreamblue, middenmoot, dat zou realistisch wezen. En we staan nou zonde. Dus, en altijd meer in zit, dan zit er meer in. En ja, we zorgen gewoon elke dag goed zielen, dat is gewoon het belangrijkste. En het is wel een heel fijn gevoel dat je wel het idee hebt dat er zit iets minder druk op. Wij hoeven net alles mooi en dat is prima. En ja, dat is gewoon lekker. Ja, super. Ja, dat zielt fantastisch natuurlijk. Ja. En dat is nou zo mooi zielst. Want is die klasse een grote uitdaging voor je? Ik denk dat het voor elk scootje een uitdaging is. Natuurlijk zitten er wel wat favorietjes zitten er bijvoorbeeld bij. Maar ik denk dat er echt heel veel skippen altijd goed hun best moeten doen om er sowieso in te bloemen. Toevallig, wie zit er wie eerst komt, die valt me dan. Dat is dan even in. Waarvan ik dacht van ja, die zou ik wel voorin kunnen maar draaien, maar die zit nou ik helemaal onderaan. En dat hiek net van hem toch, maar het gebeurt wel en dat is wel, ja, dat krijg je gewoon. Als je er gewoon net in een bepaalde goede flow zit of de skip gewoon net lekker in de trim, ja, dan kerst ik zat even uit donderen. En dat, nou ja, ik hoop het net voor ze, maar het kan wel. Ja. Dus dat is een favoriet waarvan ik dacht van dat zou bij hem net snel gebeuren, maar het gebeurt wel. Dan gebeurt het toch, ja. Daar zit er genoeg. Kun je eigenlijk geen foutje permitteren in die Nee, zeker niet. Nee, dat wordt meteen uitstraft. Het is keihard, echt keihard. En dat vind ik wel mooi, want ik hou er zelf ook wel van om maar de mes in de bek te zien en huppakee, gas erop. Want dat is wel waarvoor je alle tijd en yield ik voor investeren. Ja, absoluut. Ja, dat heeft hem wel goed van elkaar. Ja, zeker weten. Ja, wij hebben een goede stichting. We hebben een hele grote groep aan sponsoren. Heel veel mensen uit Koudem, ik stiepje. Dus dat is gewoon fantastisch, is dat. En ja, daarvoor doe je het ik. Ja, hartstikke leuk. Ja, nou, geniet ervan. Nog 12 wedstrijden te gaan. Ja. Een heel soort succes. Ja. En geniet er ik van.
Dat geven wij zeker dan. Ja, en dan zullen wij nog even naar de laatste die hier oer de finishstreken komen van de C-klasse. En dan ben we dadelijk bij je weer om met de B-klasse. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, beste mensen, welkom hier op de Lemmer. Weer een mooi nieuw verslag van de B-klasse, Joert. Mijn naam is Sietse Brouwer en ik heb Joert een hele leuke, bekende jonge man hier naast me zitten. Voor hem denk ik wel bekend. Jens Jongsma. Dank u wel, heer Brouwer. Tevens kampioen van de SKS. Het is een grote eer dat ik hier Joert naast hij zit bij in dit smoeke hokje. Het is wel lekker trouwens nou, hè? Ja, klopt. Dienst je er terug? Ja, zij een aircoach hier deel zet een van die de handtekening die ze krijgen, hebben ze nooit zij zo doen. Dan moet ik in de rij staan, of? Nou ja, dat weet ik niet. Oh, maar, okay. Nee, maar inderdaad Jens, het is hier lekker cool. Het aircoach zit hier en nee, perfect. En volgens mij prachtig zielwaar, Jens. Ja, dit liep het prachtig met vanmorgen. Er is niks mooier dan ontwaken op een lemmer. Bij de C-klasse in het zicht. Lekker windje.
Dat is volle mooie wordt het net. Maar het liep het prachtig. Het liep het prachtig. En hoe laat starten we Sietse? Nou, we starten om 11 uur. Dus we hebben nog een dikke, ik kan het net zo goed rekenen, 18 minuten. Nee, we hebben het al 17 minuten. Dus, maar misschien kunnen we dan toch even uw sociale kracht even spelen letten. Want ik denk dat eigenlijk heel Nederland hem eigenlijk wel afregelt. Hoe is het met die broer? Ja. Wie is het? Ik vreem je het. Ik kan hem lastig bereiken, zeg maar de oude oorlog / 2 dagen. Maar of het weten willen, zullen we misschien even... Zullen we hem bellen met? Zullen we hem bellen? We bellen. Hij is op vakantie, is Harm. We bellen Harm Brouwer even. Ik denk dat het enorm waarderen is hoor. Ik denk het ook. Denk ik. Ik neem aan dat hij shot ik trouwens. Nou ja. Hey Harmen en Sietse hier in live namens IFKS TV vanuit het commentaarhokje bij Vreugde Zou Harmen. Hoe is die vakantie Harmen? Nou, ik vind het lekker. Het wordt wel mooi. We hebben nou een we zijn nu in de auto. We gaan richting Limburg. En we hebben een safari tent hebben mooi bij Veilen, dus de fiets mooi. Dus ja, dat wordt hartstikke leuk. We hebben een quality time, maar de vrouwen ben, dus prima, helemaal goed. Maar dat is de vraag die heel Nederland natuurlijk bezig had. We kennen heel goed even live in de uitzending. Ja, dat weten we het even. Maar het hele verhaal van Ameland gaat net terug? Nee, we zoeken naar Ameland, maar we zoeken naar Ameland. Ja, maar het is in de tent te zetten. Ik hier net volle zin om de tent te zetten. Dus we hebben juist een tent, zo'n safari tent, mooi in de wielen dingen. Ze komen een mooi omkomen op de Cortessen Hoeven, stikken reclame. Maar prachtig mooi, vlakbij het Heigend Hert, een boscafé. Waar je heerlijk een pilsje drinken kunnen en natuurlijk een lied wiensje. En een lekker stukje vlees op zijn pier. Sorry voor de vegetariërs onder is, maar ben carnivore. Of ben carnivore met dat plantvlees. Dus nee, goed zo Harmen, is het goed. Maar als we het goed begrepen Harmen, worden de geneugden des levens, daar wordt wel van genoten daar. Ja, zeker weten. Dus we gaan er enorm voor. En ik heb er enorm veel zin in. Ik vind het prachtig mooi om met die kersttelevisie te doen. Enorm hoe die mensen zich inzetten, maar dat hebben we de hele tijd op het voortstek. Maar het is echt geweldig om te doen. Dus ik wil het volgende keer heel graag weer bijwijzen. Dat zou ik heel fijn vinden. Dat is echt top. Ja, dat snap ik jongen, dat is dat graag was. Maar dat ding is natuurlijk, als je er heel bij uitstappen, dat scoor je in principe geen punten bij, no? Nee, het is een punt scoren bij mijn vrouw, een punt scoren bij IFKS TV. En dat is voor mij eens moeilijk, Jens. Dus. Mooi jongen. Nou, wij wensen je daar namens iedereen hier en natuurlijk namens die lieftallige broer en jezelf een fijne vakantie. Dankjewel vriend, allemaal hè. Jo, bedankt hè. Hoi. Hoi. Het is toch ontzettend fijn om te jaren dat het op Ameland, Limburg, dat het enorm is je zin heeft. Hè? Wij hebben wel eens van er is niks zo vrolijk aan de wien, maar er is Harmen ken ik wat van. Er is niks zo vrolijk als Harmen Brouwer. Van de weekend hier bij dan hadden we ook bij jouw hoer. Ja. Hij vroeg mij, Jens, kan ik misschien de boot in mij krijgen, want ik woon al een paar dagen fut. En hij zien dus mem zijn dat er naar Frankrijk zullen mijn tenten en zien dus hij dit zijn dat er naar Ameland zullen. En hij gaat naar? En ik in de Limburg. Safari tent. Nou ja, goed. Ja. Nee, dat is mooi. Maar ik hoop dat de wien wat stabieler is als Harmens in vakantieplanning. Ja. Dan hebben we, als het goed is, een mooie wedstrijd voor de boeg. Ja. Nou ja, we hebben vanmorgen natuurlijk al even de C-klasse zien. Daar wie een mooie op- en delbaan leider in. En volgens mij hebben we daar een prachtige wedstrijd zien. Van mij laat de baan er hartstikke mooi in. We trokken het een mooie wedstrijd waard. Dus ik denk weer alle ingrediënten om ik voor de B-klasse een hele mooie wedstrijd te zien straks. Als we dan even vooruit zullen, is het misschien wel mooi om even de baan nog even in beeld te krijgen voor de kakers thuis. En dat ridder ik al. We hebben dus inderdaad de op- en delbaan. We gaan bakboord om. Dus linksom. Dus dat is de start. Omboeien. Boei 2 is de spreader die leidt ernaast. Liedstukje heel wien. En dan ga je voor de wien links of rechtsom door de poort. Het is voor het publiek denk ik prachtig te zien met deze wienrichting. De ene wiense boeien, dan is het misschien 9 foot. Maar daar waar het gebeurt
is vlak voor de pier. Ja, nou ja, daarom is deze wienrichting die we hier hebben, Zuidwestenwien, ik prachtig om hier een mooie wedstrijd op deze manier te zien. Wij hebben zelf, vorige week, maar de SKS, 2 keer een baan hield. Daar is nog wel mij in, de SKS? Ja, hij wil mij in. En het bent toch altijd de mooiste wedstrijd die je bedenken kennen. Absoluut. Wat dat betreft. Want voor de goede orde, stel dat er van de orenkant komen zoeken, dan heeft de wien vanuit het dorp. En rondom het industrieterrein dwarrelend, dat maakt het over het algemeen net makkelijker. En vanuit deze hoek is het over het algemeen toch wel iets stabieler. Maar ja, het diekje loopt altijd wat, ziet ze, hè? Het diekje loopt altijd wat. Nou is het wel zo dat het wat betiert op een morgen is. Dus de thermiek is nog net helemaal. Dat is van dat het zien werk doet. Familie zeggen we dat misschien wel iets meer zien. Maar inderdaad, de richting is redelijk stabiel. Dus wat dat betreft kunnen we weer een mooie pad van watje. Nou ja, misschien goed om even het klassement erbij te pakken. Dat kennen we het wel. Zullen we eens even zien hoe het er voor zit momenteel. Ja. Nou ja, we zeggen hier op 1 de Utentuus. De Utentuus die juster ik weer een mooi tweede plakje zield had. Nog wel op een finishpak terug door jonge Jan, de directe concurrent. Die een tweede plakje zielde, die ik tweede zit in het klassement. Nou, deze man die herinnerde wel een lietstukje uit. Die hebben we toch misschien beiden het aardig van elkaar. Dan hebben we op nummer 3, de Trai Dwarpen, die juster echt een hele mooie wedstrijd zield had. Een prachtige start onderin en die het de hele wedstrijd aardig consolideren kon. En je zag toch echt dat hij een goede sprong maken in het klassement. En daar toch ik een mooi gotje overslaan had maar de verwisseling die op nummer 4 is dit. Dan hebben we op 4 de Westenwind met 23 punten. Dan hebben we op nummer 6 de 3 gebroeders, die ik er nog even uitlichten wil, want die is juist er toch op een tweede plakje eindigen. Maar omdat ze te betiert starten wien en ze het net terug gingen, ze hebben nog al bezocht om het zien in te gaan bij de jury, maar dat is net lukt. Wien ze hun tweede plakje kwijt. Wel zonde van die man. Wel zonde van die man, want ze willen natuurlijk, ze hier natuurlijk hartstikke mooi bijstoen. Op zonde vrij Frisena, op achterskekel. Dan gaan we even naar de volgende sheet. Op 9 hoop op zegen, op 10 Ilkje 2, hopelijk dat ze met het mooie skipper nog even bij zitten. Joet. Op Alve de Gerrit de Vries, maar Gerrit de Vries. Op 12 de Galemadam, Simon van der Lingen. Vreunskip op tredje. De eenvoud Remy de Boer, 14. 15 Dageraad en de Legerwoorden op 16. En dan is toch de Legerwoorden wel bloeit wel nu voor gezicht, hè? Dan wil je 15, 16, 15. Dan win je een wedstrijd. En dan ga je er daar letter mijn DSQ naar uit. Dus die had één bijzondere dij mee maken. Voor de rest is het voor die man niet te hopen dat het Joert wat beter keert. Terwijl we correct de toetriet hebben dat 10 minuten zijn. Dus in principe gaan we eerst langzaam richting de start. Doe hier juist nog wel wat complimentjes voor de boeironding van de Utentuus. Nou ja, shit, dat hebben we het al eens wat vaker gewoon. De boeirondingen zijn heel belangrijk binnen het zien. Vooral met die scootjes. Je kunt daar een heel soort winnen, maar dan op het moment dat je het zelf goed doet en de oren minder goed. Je ziet toch bij een hele hoop scootjes dat die best wel wat meters litten bij de benedenboeien op het moment dat ze hem ronden. Ja, en dat is gewoon zonde. Want Maart hier krijg ik al even op het moment dat je die boeironde en je liet het 10 meter lezen, ja, dan en je ronde zo'n boei bijvoorbeeld 10 keer in een wedstrijd, ja, dan let je toch het 10 meter lezen en dat is 100 meter aan het eind van de rit. Ja, dat ben toch 4 skipslengtes om het samen te zeggen en dat ben meters. Dat is gewoon zonde. Dus ja, en juist te zeggen, ik een paar keer, dan binnen skippen die staan in hun jocht, die hebben de ronde in principe om de onderboei goed te ronden. Ik vind dan dat je de rond te pakken had. En op het moment dat je dat dan net doet, ja, dan zit je jezelf wat in de poort eigenlijk. Ja, en dan best natuurlijk skipper. Is het moeilijk, een boeironding, als skipper zijnde? Ja, nou, goed als het vreeg is. Het is in ieder geval net makkelijk. Hè. Je kunt er natuurlijk heel bot op trainen en dat doe je dan een soort, door wij dan een soort. Alleen nog, zo'n onderboei die werkt het vaak een beetje als een magneet, om het zo maar te zitten. Je wil er eigenlijk zo gauw mogelijk heen, om het zo maar even nu te lezen.
De kunst is om die daar net leiden te laten en echt zo'n boei goed te onderhellen, zodat goed onsnijden kunnen en mooi aan de wien lezen op het moment dat je bij de benedenboei binnen. Het is een timing, hè, denk ik. Het moment van wanneer stuur je in, maar wanneer ben de schoten er op die bij. Het is een aanloop, een vrij lange aanloop tot het moment dat je eigenlijk met die kop naast die tonnen binnen, dan betekent eigenlijk alles kleerwijzen in die setting. Ja, klopt zeker. Wat ik kreeg was zei, het is echt een samenspel. Mijn vakkenist, de man voorop, de jongens bij de squad achterop. Hè. Nou ja, ik had juist al in benoemd. Het is kreeg een orkest wat ingelid wordt. En van u ter kun je dat, je kan het heel mooi trainen. En wij hebben er best wel in het verleden een heel soort oeren in maken. Nou wat minder, maar zelf heb ik wel eens wat moeite mee. Alleen het is toch de bewustwording van hoe belangrijk dat is, dat we toch aanwezig zijn. En het is altijd nieuwsgierig om te zien. En nou je maar meerdere op een boei komen, dan is het ik altijd voor de kunst om de focus op die eigen schip te houden. Want iedereen wordt die eigenlijk wel, zoals juist zie ik in situaties, iedereen zei het wel onderling natuurlijk, ik ga er maar in, en dat neemt me natuurlijk een beetje op. Maar de kunst is natuurlijk om die kop koel te houden en die eigen moment van insturen te bepalen. Dat klopt. Ja, als je zorgt bijvoorbeeld dat je met 3 of 4 of 5 skippen tegelijk op zijn beneden moet komen, is de binst natuurlijk altijd die bepaalt zeg maar wanneer die gaat. En die kan ik erom te pakken wat dat betreft. Nou ja, op het moment dat ze wist dat de 3e of 4e of misschien wel de laatste is, dan moest van tevoren al gewoon goed inschatten hoe die positie wezen moet. En vanuit daar net een gretig wezen en misschien al wat remje. En dan dat je echt mooi aansluiten kunnen bij degene die voor die leidt, of die naast die leidt aan de binnenkant. Ja, dat zijn dingen, daar ben je gewoon goed bewust van wezen. Zodat dan kun je gewoon een hele hoop winnen, maar je kunt er vooral een hele hoop verliezen. Terwijl we hier de 4 minuten vlaggen omheen Schengen. Nog even waarom naar Juster. De zijste leven, Egen van der Hoef met de 3 gebroeders, is uiteindelijk tweede eindigen. Terwijl we hier joggen, dat is ook wel even leuk om even nog te vermelden. Na elke wedstrijd worden er een aantal skippen er uitlichten. Die moeten volgens mij zich melden bij het schip van de IFKS voor een soort technische keuring. We checken of alles in orde is. We checken of alles voldoet aan de reglementen. Iedere wedstrijd, en zowel ik bij de IFKS-competitie, dan heb je een bepaalde uitrustingscontrole altijd. Dus dat is gewoon heel belangrijk dat alles ik voldoet. En zo controleren ze steeksproefgewijs een aantal schipmoeden de hele week. Dus dat is een beetje controle houden op de situatie. Altijd goed dat het gebeurt. Nog even de 3 gebroeders Justin. Die hier een Tibetier de stad. Die eindigden als tweede. Dat hier dus hoort. Dat is moeilijk. Maar om even aan te gaan wat het eventueel voor het klassement betekent in Zoeën. En dat is misschien nog wel wat zoerder. Die staan op 24 punten. De nummer 3, voor de duidelijkheid, de nummers 1 en 2 en 3 promoveren naar de A-klasse. Dus dat is voor iedereen daar de wens om daarbij te komen. Ze zijn op 24 punten. De nummer 3 het 15,9. Mochten ze juster, om maar aan te gaan hoe het dichter bij elkaar lijkt, mochten ze juster ook gewoon tweede geweest wezen. Dan hien ze mij een 8, een 4 en 2 tweede plakken. Hien ze echt op steenworp afstand van die top 3 shield. Dus daar steen je in eerste instantie denk je heel dichtbij. Want je komt op de finish en dan heb ik direct bij de Dokker maar Zikkels jongen, dan daar is toch wat verbazing. En het gevolg daarvan is toch wel vrij groot, omdat ze al zien in de plak hier en nou dus een OCS krijgen gewoon de volle punten. Dus die hebben wel een stukje hard, denk ik, hè? Want dat is mentaal wel een dingetje. Ja, zeker. Dat is het zeker. Dus terwijl we al haast op 3 minuten zitten voor de start, terwijl we op 3 minuten zitten voor de start en de I-vlag ik heesten is, de boetenomregel, op het moment dat je straks een valse start had, dan moet je boeten om het startfield, dus maar de boeien en dan weer opnieuw starten. En het verhaal is al gildig van nou binnen de 1 minuut, hè? Goeie om te ja, boeten. klopt. Dus binnen die 1 minuut meest net over de line wijzen. En dan ging je voor de bijl. En dat is
Ja, dat is ik in je hele positionering. Hè. We hebben het al een paar dagen genoeg hebben. De afstand tot de lijn een beetje bewaken. Je wordt er het 4 van nou lezen. Nee. Maar te gauw en te dicht op de lijn, dan ren je eigenlijk zelf wat in het mes. Terwijl we de scootjes zich goed prepareren voor de start, zeggen we dat de koprenner in de B-klasse de U weer de bovenkant van het startveld op zieket. Met ze eigenlijk altijd zitten, dus dat hij ze eigenlijk een beetje tot zichzelf dat kunst verheven misschien, want je zit ze net vaak onderin. In tegenstelling tot de trein Dwarpen. Ja, klopt. Die zit al 3 dagen onderin, die zullen we daar helemaal onderin beeld. Nou, ik weer een plakje zitten, er zit de Scheerkel ik weer bij, die red ik vaak te vinden. Ja, de Freesena ik. Het is best wel grappig om te zien, hè. Er zit wel wat in de ritme in, hè? Ja, westenwind is eigenlijk elke keer in de midden bij de verwisseling. Dat is ik in principe zo daar altijd wel, als er ergens rond ontstiert, zodat in het middelste deel wijzen moet. Ja. Maar wat is haast belangrijk? We hebben natuurlijk één klap hoe bakboord en misschien een hele lange klap hoe stuurboord haast naar de boei. Daar kom je ik op het stuurboord op aan. Dus het jaar van de week al een paar keer gezien. Die stuurboordklap die is haast een oosten belangrijk. Die in vrijheid meidje kennen. En we zien links in beeld in de bovenkant van het veld dat de jonge Jan al aardig bovenin zit. Wiels een minuut voor de start binnen. En ik denk iets aan de vlaggen te zien dat er bovenin ik wel wat gunstiger lijkt. Ja. Liekt het? Maar goed, dat is altijd maar even een vraag. Omdat ze alle redelijk met ronde zeilen, de zeilen redelijk rond uit. Hoe bakboord daar al liggen. Dus het liekt dat ze inderdaad in de bovenste helft van de midden redelijk goed voortkomen. Ik heb de lege woorden al redelijk opschoven. Het is dan een hele minuut. Nou, het is een beetje gangmatje. Denk ik dat hij daar goed voort is bovenin. Ja, likt het wel op. Blauwhuis die zielt ik al op tier. De jonge Jan die trapt het hem nou ik aan. 20 seconden. Dus die ben in ieder geval op snelheid voort. En dan zoek ik inderdaad, ze doen het thuis jongens, look aan de boel. Want die hebben hier alles rond hier in beeld. Zeilen, ja, dan heb je dat 10 seconden. Dan ben je min relatief aan de lettere kant. Ja. Als je een hele hoop rond in de midden ontstaan, hè, dan zoals ik de welbekende banaan op de startlijnen. Terwijl we hier los binnen. Individueel dat zilver trein dwarpen bij zo'n station, helemaal onderin. Daar hebben wij natuurlijk deze fantastische nummers voor. Het binnen de 2. 4 en Tretjen. 4 en Tretjen. En Tretjen is de lege woorden. En 4 is inderdaad de trein dwarpen. Oeh, en dat is zonde, ja, want het lijkt het wel dat ze daar hartstikke mooi voortwijzen zoen. Dat is het voordeel, ze zijn als 100ste starten, dus ze kennen als ze dat die in de gaten hebben. En je ziet wat er ook leuk om te zien, Blauwhuis helemaal links in beeld, waar wel een beetje voor zijn dat de bovenste helft redelijk goed voort te wijzen. Die heeft alle vrijheid, daar is de droktik net, terwijl de trein dwarpen nog steeds terugzielt. Nou, dat is politie door, jongens. Dat is hoe net de eerste keer wijzen deze week. Hè. Dat of net in de gaten hebben. Zo de jonge Jan, ik helemaal links in beeld. Heel mooi vrij boppenin. Ja, prachtig, prachtig. En je leest uw bakboord, hè? Ook zo belangrijk. Ik voor het verval van je cruiseraak. De verwisseling hier in de midden met de gasmer. En je kan het helemaal mooi zien, terwijl we zorgen dat de trein warm nou ik waarom giet. Dat is... dat is relatief let. Als je helemaal onderin binnen en als je de Sanne uitleest, is het hetzelfde dan ik net. Hij zelf in de gaten, nou je te betiert binnen, of je dat lastig? Nou ja, dat zoen, je haast wel zissen, alleen dat is ik wel lastig, want vaak is het zo op het moment dat je te betiert binnen, je doet dat ik omdat oren al begint te zien en je wil net onder oren skippen lezen, dus je gaat naar mij om het samen te zissen. Dus ja, dat is altijd wat lastig. Hier zien we dat de gasmer, hier hoe stuurboot voortklapt en hierachter maakt de koe, de eeltje en de utentuus langs moet. Ja, dat is nieuwsgierig hoe haast die hele onderste club. Hier zie je het mooi in beeld. Die gaan dus al achter de utentuus langs, die helemaal het bovenste starten is. Nou is het haast nieuwsgierig hoe dat hele clubje boven in beeld. Nou nog hoe bakboord lizend. Ik denk haast dat die ergens op rug op einde vaarwater hebben. Dat je houdt aan dat je dan op mij dat er wal aankomt. En je zo het hele klikje in. Nou is het even mooi om te zien. zien. Dus over de lege woord, ik zie ons iets hè. Ja, die hebben niet als te betiert, maar die zielt dus ik terug. Ja, die zielt terug.
Het lijkt het wel dat echt de jonge Jan en een blauw huis misschien bij een hartstikke mooi voort ben in het midden. En die draaien bovenin ik. Ja. Hier links in je beeld. En hier hebben we mooi zien de eeuwtje die de hechte haren mut ten opzichte van, ik denk dat het maar de koe is. Ja. Dat is het speeltje natuurlijk. Hè. Hoe heeg kun je aan de wien, hoe heeg word je aan de wien. Word je zelf wat ruimte creëren, toch een oor eventueel wat op te loeven, zodat zelf de ruimte creëert. Maar die eeuwtje die zit aardig op slot, want daarboven zit natuurlijk de thuis nog. Die ligt het ook wel heel mooi vrij futje. Want iedereen uit die wal waar je die gitaar in ieder geval net verlangt. Dat kan je hier heel mooi zien. Er komt een hele vloer door het stuurboord. En dat moet dus achter de P en de E langs, om het maar even simpel te zeggen. Dus dat met alle keer naar achter del. Ja, het mooie van de Utentuus is die er aan de bovenkant loopt, dat die echt wel een beetje meer op gang varen kan. Nou ja, ik de hichte wel wat harder wel natuurlijk. Maar we zullen laatst even zien hoe dat uitkomt. En de jonge Jan kan nou net draaien. Hè? Nee, de Utentuus leidt er op bakboord boven. Dus mocht de jonge Jan nou door de wing gaan, dan kom je op een bakboord stuurbord met de Utentuus uit. Waarom zoen je nou haast net al te veel trossielen willen? Dat is het feit dat je, hoe langer je trossielen, hoe meer, en dan zul je de Utentuus nou ook draaien, hoe meer je op stuurboord helemaal maximaal bij de bovenboei uitkomen. En dat risico wil je eigenlijk ook wel redelijk spreiden. Want dan kan ik best wijzen dat er haast nog een aantal, hier onder in beeld links, de Gasmer en de drie gebroeders, dat die misschien ook bakboord nog wel uit die orenhoeken bij komen kennen. Ja, dat bedoelt eigenlijk dat je dan wat ruimte creëren voor jezelf. Ja, als je echt helemaal op je limiet varen gaan, op de leelijn of er heen, ja, dan komt dan vaast die zelf, zoals wij altijd redelijk in de voeken. Dan is er op een gegeven moment geen gat meer west in de kerst. En dat is het risicovol als je op stuurboord bij een bovenboei aankomen. Dus die eerste die zal daar wellicht geen les van hebben, die vrij is gewoon die rond te boven. Maar zo krijg je een wedstrijdje voor, ik zeg. De eerste die kon er op stuurboord verlangt, maar op een gegeven moment kwam een Lietse Lies eraan. Ja, die redt het dan net op. Terwijl we misschien het startschip nog even in beeld brengen kunnen om even aan te gaan dat de vlaggen daar nog steeds hingen. De individuele terugroep. Mocht iedereen die vals is, waarom weest wijzen, dan gaat de vlaggen naar beneden. Dus ergens wiet je in het veld, nou ik. Ja. Die vlag hing nog en zo ik het misschien ik wijzen, vraagteken. Ik denk dat er een hele hoop dat wat nog rustig van worden. Ja, dat denk ik ook. Maar in dit geval weten wij van wie die is. Dat is wel fijn, hè? Ja, klopt. Maar we hebben geen directe verbinding met alle scootjes. Dat dan we krijgen net. Misschien niet zo vol. Verhoren hier misschien. Ja. Stuart zei het krijg wel mooi. Het is natuurlijk wel. We hebben de umpire al een paar keer in beeld zien. Misschien is het nog wel een keer leuk om die een live headset verbindingje op de stream te krijgen. En om gewoon dadelijk de situaties die er binnen direct live in beeld te krijgen. Ik weet eigenlijk net dat technologisch ken. Nou ja, Ramiro die dit hier al regelt van iWax, die kent een hoop. Dus ik denk dat... Waar is hij van, zei je? iWax. Ja. Niet te verwarren met Talpa. Nee, dat is de volgende stap. Ja, de volgende stap. iWax, ja. We zien hier, dat zie je net, wij wel dat de drie gebroeders bij Ege van de Hoeveel bakboord aan de boei gaat. Ik heb op de track and trace mooi zien. Ja. En als hij dan enigszins een beetje koers boeien, die liet het hem als hij een wimpel bovenin te zien, ik kan wel vrij rond te hebben. Die stiet er wat dwes op. Ja. Dan is het toch wel nieuwsgierig. Ik al leidt er net super voorlijk. Dan is het toch wel nieuwsgierig om te zien hoe die in het veld uitkomt. Dus je de verwisseling er al achterlangs sturen. Het lijkt het net zo heel raar. Ze kiezen dan toch om op die stuurboord, omdat ze les van de orenskip voor te gaan en dan op bakboord op het boeien te komen. Dus je toch dat die vrije wien, ik wil wat, die kiezen dan voor de vrije wien en dat kan altijd wel redelijk uitpakken. We zijn hier haast de Utentuus, denk ik. Oh nee, de vrije Frisena nog. Die komt ik op stuurboord. Dat zit terwijl de Gale Madame hem toch wel ruimschoots en misschien wel iets wat enthousiast daar al ondergooit. Die hier verder mooi toch ik wel een paar meter verder nog kent zo'n iets. Ja, ik zoek me echt, persoonlijk zoek ik me echt onder plakken. Zo, kijk eens. Oh, we op je weg. Jonge Jan. Goeiedag. We zijn het krek al. Als je een van de eersten binnen, dan heb je de lest er net van. En dat blijkt. Die ben zonder enig iemand om hun heen en der hartstikke mooi rom en vrij. Als eerst al om een tonnen. En het lijkt ik dat zal een mooi gatsje hebben, Jens. Ja.
lijkt het al op, ja. Want er zal haast nog wel een peer uit die hoeken komen. Dat is weer in beeld. Blauwhuis, wie daar krek als die jongen Jan ik goed voelt. Die had ik er rond nog, denk ik. Ja, had ik er rond om ertussen te draaien. Nieuwsgierig om te zien. Ja, ja dat toch, dat was skip, maar Jens die uit de midden waar je starten binnen. Hè, die prachtige start hier mooi heeg oppakken kon. En nou, dus als 1 en 2 bij de bovenboei binnen. Dus het clubje in de midden, slash aan de bovenkant, die er goed waar kan. Ja, dat klopt. Dat klopt. En dat is dan in goede te zien. Dan komt natuurlijk de Thuisderk nog bij. Die weer natuurlijk als allerbovenste fut. Dus dan is het toch de groep die er verkozen heeft om de bovenste helft van de start te pakken. Die daar lekker bij komt. Dus juist hier wat de macht van snelheid en iets oer hebben op een boei. Maar een skip doet, hè. Die heeft gewoon de snelheid om in dit geval hoe Mark de Koe in het trein. Ja, was toch Kreksiders met de Galamedam, hè? Die binnen justjes riekelijk betier draait hoe bakboord. En ja, nou is het heel mooi. Nou, al die skippen die wat heger aanhouden, heel bakboord, die waardje doorheen en daar hebben ze echt heel veel last van, de Galamedam. En ja, dan kun je toch vaak iets meer hier om te pakken. En het is mij beneden als ze die boei helen. Ja. Want dat met wel... En stel dat ze een rijtje ziet, dan weten wij wat we zitten met elkaar. Ja, zeker. Ja. Maar dat doen we er net. Nee, dat doen we net z'n vier. Dat doen we pas als ze een rijtje, maar ja. Ik denk dat het gebeurt niet. Ja. En dan liep het mij dat iedereen vrij nieuwsgierig is wat dat dan is. Maar ja. Houden we nog even spannend. Zullen we zien? Hier 2. Ja, die krijgt de hele vloot. En de Galamedam en hier in beeld, die krijgt de hele vloot er nog voor hinnen. De verwisseling die daar toch het heel lekker bij kwam is. En dan komt de volgende alweer aan. Ja, dat is net leuk. Nee, dat is net leuk. Maar ze hebben wel wat rond de oer, lijkt het wel. Het schade op ik wel een beetje. Die zo heel mooi hier de tonnen rug van boven. En dan het schip wat ernaast leidt. Nou ja, dan kijk ik zien dat het qua snelheid net heel erg met oer had. Je moet erom denken. En dat denk ik, ziet ze, dat ik heb iets voorbereiden. Ja. We zien dat het ja, mooi die. Denkst? Ja, ik denk wel dat hij mij. Zal ik hem inzetten? Ja. Ding, dong. Op een tonne! Ja. Maar misschien ik wel net, ze drukken me in fut en dan hebben ze misschien de hoop dat we het net zien hebben, maar dit is... dit is Pieter. En dan is het, ze lijnen er best wel aardig bij. En omdat ze toch wel echt te betierd onder die groep draait binnen. En dan eigenlijk, nou ja, je komt van stuurboord aan, hier met Krekhoer in de voekenzielen. Ja, dat is van de andere kant hetzelfde. Hè. Als er daar romschoots onder die hele groep die plakje vinden geest, ja, kom er dan maar weer eens bij. En dat is... Nou, dat is heel vervelend. Terwijl weer de trein warpen oer heel vervelend sprutsen. Die zo weer achteraan lezen. Maar het al wel weer de aansluiting redelijk mooi de achteraan van het hele verhaal. Klopt. Dus ik denk wel dat hij de snelheid in het skip en om naar voren, nog wat naar voren te zien. Maar dat ze dit net willen, dat is wel duidelijk, denk ik. En het vervelende natuurlijk al even mijn Skune Erik, het klassementsjongen, die had natuurlijk al een tredje steen, de treintwarpen. En daar komt nou, ja, er moet dan heel hoop gebeuren, maar er komt in ieder geval wel weer een redelijk aantal punten bij. Tenzij je natuurlijk haast er heel mooi terug in de schadel hier. Maar het is voor hun klassement een hele duur wijze kennen. Ja, dan zit je mooi heen voor de Wieserek, maar zo'n op- en delbaan, dat hij er goed in leidt. En we zien hier een schip moest stuurboord varen en aan de rechterkant van het veld zien we dan rechtsbeeld het schip moet bakboord varen. En misschien kunnen we dan nog even chef en zeker die dat de uitspraak ding dong geklapt heeft. Als nog even Sichenken en als ze echt de tonnen raken hebben. Omdat hij dan wel... Die ziet er al een tientje om het aan te komen, maar dit ligt me, ja. Dit is wel duidelijk. Het ligt me duidelijk. Dus wil je daar achter de boord zit, ik al met een paar zit, het is wel dat ik zien vlaggen voor kleren gaan hebben. Nou zeggen we wel trouwens dat ze een protestvlag in het wand hier in zijn krek. Hoe, wat, waarom en dat het misschien daarvoor al gebeurd is, dat zou ik nog kennen. Maar
Die situatie hebben we even gemist. Maar volgens mij ben ze weer om het tonnen heen gegaan en kiezen wij weer vervolgen. Maar inderdaad, mijn vlaggen in het rugterwand, de protestvlaggen. En zien wie of wat dat dan is lastig. Hier show je het hartstikke mooi dat je met die track and trace alles mooi in beeld hebben. Dat de jonge Jan, ik vind hem dadelijk wel weer zien vrijheid pakt. Ik vaar de Wienberg. En we zien toch ook dat de vriendschap van Blauwhuis dat die mooi voorin leidt. En die heeft toch ook al wel wat naar patisserie. Die is al een keer treden worden. Ja, die heeft zeker een aparte serie, want ik vind toch wel dat ze bij de start er altijd wel redelijk goed bij zitten. En dan zak je ze de hele tijd weer wat doorheen terug het veld. En het zou toch mooi wezen dat ze Joert het een beetje float houden kunnen met heel spul. Want Joert ik weer goed voort en wat ze eigenlijk de hele week al wat doorgaan. Ja, en dan komen ze in bepaalde situaties waar je misschien niet in zitten wil en dan zak men weer wat achteruit. Maar nou zit ze er weer goed bij. Ja, dat is toch mooi. Mensen. Die hebben inderdaad ook al eerder een derde plakje ziel. Dus daar moet ik wel daar moet gedeeltelijk ik wel het vertrouwen in de ploeg zitten dat dat kent. Maar dat heeft dus als een keer eerder volhouden kent en presteren kent. Dus dat is voor hun. Ze staan op dit moment op een tredje in de plak. Dat betekent hier een plakje boven de degradatiestreep. En dat verschil is maar 1 punt met Remy de Boer van de eenvoud. Dus voor hun ik alles eraan gelegen om Joert een goede pad te zien. Ja. We hebben op achtergrond de tinten van Glamour al op het strand joggen. Ik dacht Circus Jens, maar... Circus Rens. Jens Rens. Maar misschien nog een iets goocheltrucje aan het eind van de show, maar kent je hem net beloven. Bovendien, die bijna hier toch dat ik het over heb, dat hebben we er eindelijk uit. Dus liever dat nou maar net weer op naar iedere wereld in slingeren. Nee, dat klopt. Prachtig. En je ziet, ze krijgt er dan, je bent natuurlijk Nederlands kampioen, je bent de wereldkampioen SKS nou correct. Krijg je dan ook wel eens mooie pakketjes of postjes van mensen waarvan zij schat, dat is grappig, maar inhoud of zo, met een envelop of zo? Nou, ja, zeker. Dat klopt. Oh ja, wat leuk. Kaartjes maar €50 erop. €50? €50, krijg en giet het dan, net omdat ik zelf bemanningslid ben op Heerenveen, maar het giet in de pot neem ik aan? Ja, zeker, het giet in de pot. Ja, wel leuk. Ja, dan geven we dan... Nee, maar dat is echt zo. Dat is een grappig verhaal, toch? Ja, ik heb geen informatie en dat gebeurt wel, maar we krijgen hele mooie kaarten van mensen die dan vertellen dat ze een prachtige 2 weken gewoon dat ze echt genoten en dat ze maar hun eigen verhaal, hoe ze het beleefd hebben. En ik heb wel 10 kaartjes gekregen wat dat betreft van mensen die je dan niet kennen. En dat is best wel heel bijzonder, want ja, je doet die dan op dat moment wel wat met die mensen. Of dat doet wat met die mensen. En ja, net dat je daar zelf nou zo op een bus verklapje met, maar ja, je ziet wel dat het zien verbindt. En dat is hier ik bij de IFK's, is Buzik het zien verbindt en dat is helemaal geweldig. Dat is prachtig om te zien. Dat is ik het even het bruggetje weg naar Taboe. De grap is, juist ik heb door de Lemmer in. Ik ben hier dan toevallig in Lemmer, maar wij krijgen de SK's hier in Lemmer aan en nu komt het hele circus van de IFK's erachteraan. Ja, die mensen vinden dat helemaal geweldig. Dat ben de weekend van hier in zijn dorp. En dat jouwt ik aan hoe massaal en hoe grut zo'n volksverhuizing is. Dat doet gewoon, ik mijn hele hoop oren mensen. Wij beleven het dan als zielers, en in dit geval als commentatoren, maar het is voor alle mensen daaromheen is het gewoon een hele bijzondere happening, elke keer weer. Ja, klopt. Terwijl we zeggen dat de jonge Jan al een tijdje de linkerkant opziet en uit en thuis erachterom gaat, die als tweede bij de gate onkwam is. En als je stelt dat die jongens ook wel weer aardig in de besnijing horen, Jens. Ja, klopt. Terwijl Blauwhuis de stuurpoort tonnen kiest voor hoe wij het hier nou joggen. Dat is dat is ook wel interessant. Hier juist natuurlijk het verhaal even van Wietse Heerschop, die op een tredde via de plak lei. Je moet natuurlijk de ruimte hebben om te volgen. Als die er net is, dan is het natuurlijk prima om het op die manier te dwalen. Alleen wat je op het randje van een eventuele degradatie wel of niet binnen.
Dan zou ik ze bloeien mooi bij de vloot. En als je dan mooi vooraan leest, maakt je dan net de volle risico's. Maar je zal laten zien dat er hem bij de dik mooi krijgt en dat het een goede slag is. Dus dat is van nou, dit punt is dat altijd lastig te beoordelen. Maar je ziet wel dat het merendeel de linkertonnen pakt. Richting het gemaal. Ik heb er dan al wat oesissen. Wat mij opvalt is wel dat het voorste gedeelte met de jonge Jan nog een beetje aan het klimmen is. En wat je eigenlijk wil is dat aan het eind van die klap dat je hem echt wel wat minder krijgt. Zodat je moet de orenboeg weer in de klimmende klap krijgen. Het is leuk dat je hem echt heel goed hebt, maar minder leuk kan je dan op naar de tonnen moeten, want dan is hij wat minder inderdaad. Maar ja. Terwijl weer de westenwind, die zit ik net helemaal voor hem bij. Die had ik al wel een klassement om vet te stieren. Dus die momenteel op de 4e plak. Had ik al een DSQ, dus in principe komen daar alle punten en uitslagen die je zielen, die komen erbij. Dus dat is voor die vooral je X-zaak om de schade te beperken. Dan is het wel grappig, want dan krijgen we dan nog, zoals Juwet en Mond, dan nog een spannend. Ik denk sowieso een spannend kampioenschap op een 3e plakje, wat zou het zeggen. Dat denk ik. En de grap is daarin dat je, Bas Krom had een 8 als slugste, die stiet 4e. Daan van der Meer had een DSQ. Egen van der Hoef op 6e plak had een OCS. Age Banstra, die had een DSQ. Op nummer 3 de Treije Dwarpen had een trekje. Dus ze hebben eigenlijk alle keer, behalve nummers 1 en 2, de hele achtervolgende groep het een mindere. En een mindere, voor een heel aantal is het een DSQ of een OCS. Dat betekent zandje punten. Dus eigenlijk elke uitslag die er no-shield wordt voor die groep, dat binnen gewoon keiharde punten die erbij komen. Ja, en ik weet even net helemaal hoe de verwisseling met Bas Krommen ook bijloopt. Maar dus je wel in de uitslagenreeks dat hij wel redelijk constant. Hij had natuurlijk wel een 8, maar die shield wel redelijk constant. Ja. En het koe voor hem dan wel eens leen, zeg maar. Op het moment dat de knikkers verdeeld worden, man. Klopt. Maar ja, het ik altijd wel wat lastig is dat de rest inderdaad nog dikke punten vaart. Maar in principe maar een aantal 5e, 6e en zo'n de 8e plakjes ben ik net de uitslagen best normaal sprutsen qua hoeveelheid punten mee in de top 3 komt. Maar goed, er zit nog van alles in en dat is wel het interessante. En dat denk ik heel erg van mijn houden, hoe de rest hem verhoudt. Ja, hier ik puur reclame voor de Lemmer, de woudige maal op achtergroen. Maar mijn favoriet. Ja, bloeit ik een prachtig plaatsje om dat schipje. Dus ja. Hoe de maar zenden die giet je nou ik woensdag, die giet je die zal dan waarschijnlijk de boeien niet kan aankennen. Terwijl het natuurlijk interessant is als we de blauwhuusters hier rugs in beeld. En de vrije Frisena's, jongen, dat is helemaal rugs in beeld. Aan de voorkant. Daar liep het blauwhuis aardig les te hebben van de vrije Frisena, die er volgens mij wordt herinnerd. Ja, die herinnert er herinnerd. Ja, dat word ik net. Nee, dat is wel pijnlijk. Dan is hij helemaal ik kan in de vuile wien, want de wien komt uiteraard altijd schuim van voren. Dus op het moment dat je in het verlengde van die wien achter een oorskip is, dan heb je daar het mooie Friese woord, de uitschietende wien van. Nou, je kan op een hoop wien zielen, maar die uitschietende wien, daar ben je net vrolijk van. Nee, daar ben je net vrolijk van. Dan kun je die helm wel in 2 slaan. Maar toen maar. Je moet er soms even terug dan, wat dat betreft. Is het dan ook weer belangrijk om zo gauw mogelijk de vrijheid in je slag te pakken? Ik al hoor je dat misschien net. Ja, zeker. Ik denk, als ik de Frunskip wees, zoek ik hem ook gewoon pakken. En dan moet je nog maar een keer. Maar dan heb je in ieder geval inderdaad, zoals het weer de vrije winst, ben ik gewoon, zie ik wel weer in beeld, Rios in beeld. Ik denk wel dat ze echt aan de orenkant links in beeld, dat ze daar toch, dat die wat gunstiger is. Want we zien hier ongeveer in het midden van je beeld hoe bakboord de 3 gebroeders varen. Die gitaar in ieder geval al ruimschoots voor langs. Ja, ik heb het idee dat die man hem daar, die de rechterkant koos, dat ze hem daar net helemaal super hoorn hebben. Nou ja, je weet het natuurlijk nooit helemaal, maar ja. Die vrije Frisena die had hem in ieder geval mooi, die houdt hem mooi de bek vol. Want die zul je nog op snelheid alweer wat meters winnen op Blauwhuis. Dus ik denk dat die elkaar wel een beetje vervloeken kan in dit rak. Want als je daar probeerde de vrije wind te pakken, maar je had er continu hier bij of naast of onder of boven.
nou helemaal mooi achter in beeld te zien. Die Vrije Frisena rent wat harder. Dan krijg je dus als Blauwhuis zijn er nou als een werlest van hetzelfde schip die boven je leidt. Ja. Dat is niet fijn. Dat is niet fijn. Hier, die jonge Jan, die zal koersboei hebben. Die zullen we uit en thuis achter. Die is iets eerder gegaan, maar die had ik al koersboei. Dus dat hij die hechter daar wat harder kan, dan is daar geen veldje aan de in lucht. principe niks los. En dan denk ik dat die, hoe werden ze als nummer 1 en 2 in het klassement, ik als nummer 1 en 2 boven komen kennen. Ja, zeker. Ze houden ook al mooi vast. En hebben we toch een duidelijke schifting hè, tussen de nummers 1 en 2 ik in het klassement, maar dus waarschijnlijk ik in deze wedstrijd. Die jongens springen er gewoon bovenuit qua niveau. Dat klopt. En nou ja, ze hebben eerlijk zijn hebben ze de skip maar ik wel voor, maar ja, ze hebben de bemanning er ik voor ze doordrukken een soort voor, net dat de rest dat net doet, maar toevallig ken ik ze dan bij dan iets beetje, maar ja, ze trainen een soort en ik heb mijn bepaald doel, zo wil ik echt beter worden. Ja, dat is gewoon heel mooi. Ze zijn er maar bezig. Ja, want je zei terecht, hè, wil ik beter worden. Wat is iets, want jij hebt natuurlijk met 14, 15 man te meidje aan boord. Hoe wil je beter? Wat is dan de kwaliteit van de meesken, maar ik het zielende aspect? Hoe mix je dat door elkaar? Nou ja, sowieso de kwaliteit van de meesken, maar je ziet je altijd in een team bij elkaar wat je vertrouwen in hebt. Dat is natuurlijk een iep en door, maar zo is het wel. En dan maakt het maar het eerste vol uit wat degene zit, zeg maar. Nou ja, de jongens of vrouwtjes die met de commitment hebben ten opzichte van het scootje. Maar hoe wil je beter als team? Ja, dat is gewoon erover te praten en goed te bedenken wat je maar bezig bent en waarom je iets doet op het moment dat je ergens zit op een schip. Op het moment dat je bij een zwut zit, ik neem maar wat, of dat je peilen. Maar hoe werkt dat maar een zwut? Waarom doe ik wat ik doe? En dus ik zat mijn pijlen bij de scoort. Het is goed om te weten waarom je de dingen doet en waar verzin je. Nou, op het moment dat je dat weet, dan keert er ik wel heen en dan word je steeds beter. En dat is gewoon denk ik heel belangrijk. Op elke positie dat iedereen elke weet. Positie. Een grappig verhaaltje misschien wel. We zitten op Staveren. Wie de verslaggever van hoe heet het weer, Omroep Zilt kwam langs. Ja, Frans. En toen ziet je hem als gebroeders mooi even een praatje te houden en af en toe kwamen er eens even niet bij. En toen ging zijn grote vriend Bart Klapwijk, vaste luisteraar ik van de IFKS TV. En op een gegeven moment vreeg het Frans aan Bart, Bart, je zit bij het zwaard, wat houdt het precies in? En de grap weer vond ik, je hebt er net iets heel vaak met me geroerd, maar hij lei zonder enige twijfel en super duidelijk uit. In detail wat zijn functie is, wanneer het zwet naar beneden gaat, waar let je op. En dan kan je wel denken, misschien sommigen denken, ja, het zwet. Ja, maar het is een zo belangrijke schakel, zeker op de ondieptes waar je dan ik wil opvaren. Het is alle radartjes moeten daarin klappen. Dus het is dat weer een leuk moment om hem op die manier hoe zien deel van het schip te hebben. Ja, zeker. Dat is dus precies wat ik bedoel. Je moet weten waar je mee bezig bent. Ja, en dan kun je er ook over hebben. Dan heb je keelkool corrigeren en maar op. Ah, gewoon mooi. Leuke dingen. Nou, we hebben jonge Jan, ja sorry, doe dan maar. Als je het eigen van de Hoeve hier volgens mij wel redelijk naar voren scharrelt is. Die komt hier achter Mark de Koe aan. Vijfde plakje. Derde plakje, Mark de Koe. Ja, derde plakje, ja. Dan lijkt er mooi tussen, prachtig. En dan hebben we de 3 gebroeders, denk ik. Ja, 3 gebroeders op het vierde plakje. Ja, en dan, ik weet niet wat Blauwhuis nou zit, maar volgens mij is hier wat tussen het zakken. Ja. Die laat je volgens mij helemaal achter in beeld. Want voor mij hebben we hier de Eukje 12 eerst nog en dan de Vrije Frisena. Hier is Blauwhuis in beeld. Die het. Ja, jeetje, dan kom je als strijder om een onderboei en dan, terwijl we sjoggen dat de 3 gebroeders ik een protestvlag in het wand heb. Misschien in een situatie was met de Galamadam, ja, daar hebben we het net scherp, die situatie. Nee. Dus dat moeten we hem schuldig bloeien. Maar ja, even nog even over Blauwhuis. Het begint van nou ja, die zit er altijd wel goed bij, maar nu zak je er weer terug in. En ja, die hebben net een fijn cruiserak weer. Dat is wel zonde natuurlijk. Ik hoop echt dat ze er nog een keer even echt goed bij zitten. Hier hebben we de Eelkje.
Man van de Eeltje, wij weten wel eens even maar praten hier. Ja, die hebben... Dus ze zijn op zich wel redelijk tevreden, maar het kan al nog wat beter misschien. Maar ja, dat is ik weer wat we correct zijn, oerenmaatje denk ik. Hier een mooi gezicht van de jonge Jan die al verder Wien komt. En dan de Anneminse Schippen die nog richting de Broeimutten. Terwijl we de Vrije Frisena hier op nummer 6 jongen. Dan komt hier de westenwind nog op stuurboord. Die zal ik eigenlijk als een plakje ziekje mutten. Misschien hoe die eruit komen. Die niet hem hier nog bij Jody Jipte natuurlijk net heel goed, maar die parkeert hem hier tussen. Hier de Gasper. Ik weet niet wat hij doet, maar of het vertekent, maar van mij ken dat nooit. Dat ken nooit. Het al. Ja. Nou dan. Ik denk dat hij. die. Dat de vlaggen wel komen kan. Nou, dat is het. Ja. Ja, zo de reden vlag ik al. Ah, dat is net handig. Ik vind het... net handig iets is een understatement, hè? Ja, ronduit dom. Ja, spijt niet echt, maar dat is gewoon saai. Je shirt aankomt, draai dan gewoon op die. Hij is vrij rom, hoe die bakbord. Dus je zoen hem wel, denk ik wel bezielen kennen. Maar nou krijg je protest in broek, zo wat zeggen. Dus je bent er net mee eens, want ik heb een protestvlag op de hand in. Ja, nou ja. En bij de Scheerkelik. Nou, dan kan je het mooi met elkaar uitvechten. In mijn 9 is het... heel duidelijk. Redelijk simpel. Even nu te lezen voor de jongens thuis. We hebben de Scheerkel dus uw bakboord varend. En dan komt de westenwind op stuurboord. De westenwind mag daar prima onderdraaien of voordraaien of wat ik maar. Als hij de Scheerkel maar net hindert in zijn manoeuvre. Nou, we hebben volgens mij redelijk duidelijk gekend dat dat... nou, zo bij de Jip dus net, dus de afstand moet ik me een beetje schuldig van. Maar in principe mij... de Scheerkel net hinderen worden. Nou ja, dan was zorgen dat de Scheerkel daarna opstuurt om, zodat wij het zo inkoeren om de westenwind vrij te varen. Ja, dat heeft volgens mij een redelijk duidelijk verhaal. Maar goed, ik denk dat ze daar met elkaar nog even discussiëren. Want ik zie net het idee dat ze het helemaal met elkaar eens zijn. Ze zeggen het bij het oors. En dat is ook zielerij, hè? Je hebt soms situaties dat je helemaal in je eigen verhaal, in je eigen... nou, waar iets zitten, of in ieder geval wat je zelf denken, zoen en merkt hebben. Dat is het levert ik wel eens discussies op. Ja, maar de koe, ja, die er toch mooi bij laat, het derde plakje. Dat is ik wel even nodig, denk ik. En misschien werd ze steen in het klassement. Zit zien je een plakje? Ja, nou ja, als ze dit hier wat consolideren kunnen, dan ja, ze zien er wel goed bij, maar dat is toch leuk. Dan kun je toch wel wat klimmen, denk ik, in het klassement. Dat is toch leuk. Dan moet ik zeggen, ik vind dat, als we er dan toch even in naar noorden wat uitlicht, vind ik dat Gerrit de Vries ook hartstikke mooi meisje hield in de middenmoot. Maar je de plakjes al. En hier zo inderdaad de westenwind, rugs in beeld, zien rond zijn meidje. Dan ken die protestvlaggen, die kan ze best hingelen. Maar het feit dat je daar alsnog net mee eens bent, maar dan heb je in ieder geval je strafnaam. Nou, dat is maar krijg even wat ze daarmee wollen. En dan zien we hier dus ik al de trein warpen in de midden die dus voor Blauwhuis aansluit. Om even het contrast. En het net al te beste cruiserak van Blauwhuis aan te gaan. Goh, als strijd om onderboei en je kan achter degene aansluiten die redelijk let nog terugkomen is van een valse start. Dus dat is niet heel lekker. Nee. Hier Remy de Boer, denk ik. Ja. Bij de eenvoud stiet momenteel om een kitje in de plak van een zegje. Dus die had het ik net heel luxe qua aantal punten. Dan de Gale Madammen. Nou, dat hebben we bij de bovenboei. Secret Schenkent. Zo weer toch ik het grutte gat wat de jonge Jan maakt, hè? Ik heb toch echt een fraaie wien op ziekje. En, wat maakt het schip zo mooi, ziet ze? Wat is... Ja, nou, het is gewoon... het is een heel mooi behellig schip. Het is natuurlijk een piepster. Van Jelle Talsma natuurlijk. En ja, Jelle heeft er zelf ook al natuurlijk hartstikke goed mezield. Die is er kampioen geweest in de A-klasse. Maar het is net alleen een mooi skip, het is ook een skip maar een verhaal. En dat werd Harmen, mijn broer, volle beter te vertellen. En volgens mij heeft hij dat van de week al eens even benaam. Zoenen hem in België. Ja, nee. Ik weet zeker dat het erop neemt. Ja. Maar dit is gewoon, dit is een skip, het is gewoon een prachtig mooi skip. Ja. En mijn paken,
Nee, Oerpaken Tjitte, die is in Juntje 53 tot de kampioen, maar wij in de SKS. Ja, dat is dan persoonlijk, vind ik dat dan wel... Zielend voor? Zielend voor Jan en Jel Sietema. Dat wie eigenlijk de eerste set skipper, zat nou al die SKS skippers is maar op een scootje vregen we waard mijn oerpaken, de paken van die height. Ik vregen op dat skip om te zien, want hij wie zelf net echt een wedstrijdzieler, die Sietema. Dus je hier er een set skipper op om het samen te zeggen. En dat weer dan het hele jaar, of weer dat dan alleen een SKS-kampioenschap? Nee, dat weer eigenlijk alleen maar het wedstrijdzien. Ja, grappig. En het skip, de jonge Jan, had in vroeger tijd net die meer dan €10.000 of 10.000 goenen. Maar ik zie ze om prijzen yield woon. Ja, en dat is gewoon in die tijd wie dat echt enorm. Dus ja, dat ben dingen, skip mooie historie, maar ik gewoon een geweldig mooi skip, piepster scootje. En het is natuurlijk fantastisch dat zulke schepen nog steeds in volle glorie naar alles wat ze mij maken. En al die jaren dat het hier nog steeds op een Friese maat rondzielt. Ja, vind ik. Dus gewoon, maar even best bewust van wezen wat dat betreft. Ja. Hier in beeld. Wederom de stuurbootslag richting het gemaal. Het liep het net super ingewikkeld te wijzen wat op dit moment de goede kant is. Het is wij hebben in SKS wel een paar keer gehad dat er een kunstmatig waltje in lijn was. Om het dan nog wat meer een cruiseraak in te meiden. Op zich is dat wel grappig. Aan de andere kant moet je er wel goed in lezen. En dat is nou ja, dat wie weer dat wel nu daar. Want hij lijkt heeks op een baan. We moesten een stuk uitvallen om hem met vrij te varen. Maar je ziet dan wel dat het in zulke rakken, om aan te gaan dat het idee erachter best wel grappig is om er toch wat meer een cruiseraak in te lezen. Het is nou redelijk plaatsboom, stuurboot de hoek in en op bakboord zijn dat je weer bij de tonnen komen. Dus in dat opzicht, terwijl we toch zorgen dat het verder wie nog wel weer redelijk verdeeld is qua koers. Hier doet het thuis. Skipper Luc Elzinga. Luc, wie je vanmorgen even aan boord ziet, hè? Ja, Luc. Heb je er wat bij hem of net? Ja, Luc, is zeker wat bij hem. We hebben juist we hebben een kratje bier van hem gekregen. Als zijn er wij? Ja, ik deel alles, hè. Oh ja, ik heb een kratje bier van hem gekregen. Ja. Maar ik deel hem graag. Dat was leuk. En waarom krijg je dan samen een kratje bier? Ja, we hier iets benomen of zijn. Nou ja, ik weet het, ik het. Maar ja, dat ken ik. We willen wel wat dingen opnemen voor hem. Als je hem dat wil, in ruil van een kratje bier, door een heel soort. In principe is alles bespreekbaar. Ja. Maar wat ik wel mooi vind van Luc, die komt dan hier aan boord, die heeft de helft van zijn merchandise, maar je ziet heel Friesland, hij is met een thuispetjes erin, en paraplu's, en weet ik wel wat. Sokken en onderbroeken. Ja, dus ik vind dat wel grappig. Ja, die man maakt er een mooi avontuur van. Ja. En terecht, als je dan toch met je naam vergeet, dan maar al in. Maar ik wel voelen dat ze juist er een tweede plakje voor doen. Je hebt wel even mooi om in te jekken op die verhalen over die boeirondingen, hoe belangrijk dat is. Ja, juist dat. Je show je Mark de Koe mijn boeironding, dat is oké. Maar het lijkt erop dat de drie gebroeders daar futten dadelijk maar een iets strakkere boeironding wat boven rennen kan. Dat is ook zo belangrijk, hè? Ja, je ziet futten daar op het moment dat je eronder leest, je kan eigenlijk niks meer, je bent opsluiten. Ja, of je moet er echt even onder de wijk kroepen. Maar ja, in eerste instantie kun je net met de vrije wien om bijvoorbeeld voet te draaien naar dat gravel of wat dan ook. Je bent eigenlijk opsluiten. Ja, en dat is gewoon zonde. Dus die hechten die je rennen met de Annewien is wel echt een hele belangrijke factor. Ja, absoluut. Die hechten is hartstikke belangrijk. Je let ik in je weer gewoon het 10 meter lezen. Ja, daar kent de eeltje tussenin. Ja, als je de eeltje die onderhoudt dan wel redelijk goed. En de man voorop, hè, die hem eigenlijk stuurt, want even voor de beeldvorming, de stuur staat achterop, maar er komt nog 20 meter voor die neus, hè. Wees net alles op just. Nee, klopt. En dan is het altijd belangrijk, altijd handig dat er iemand voorop zit die er even een liedje onwijs. Maar ja, de eeltje let je dik wel wat meters lezen. Maar je shirt hier heel mooi in beeld. Ja. De vrij Frisene, maar Bansen die heeft toch echt een waardeloze boeironding, om het zo maar te zeggen.
En de eeltje 2 ja, beter. En dan zie je dadelijk het verschil weer. Dat zijn toch dingen. Je hebt erom te kom op, pak het dan ik aan. Zo. Ja. En het zijn de kansen, hè. Zeker wat we hier worden regelmatig jongen. Als je hier nou in deze manoeuvres onderscheiden kennen, dan kiest echt een hele hoop winst in mee te pakken. Ja, dat ben ik van een uitzoeken. Terwijl weer rugs in beeld, nog een aantal verwindschippen met Blauwhuis, Strijdwarp, Westerwind. En dan gaan we dan als je komen. Die zegt toch ik dat het lastig is voor die man om een vrij plakje naar weer terug het veld wat te vinden. Koest wel mooi zien krijgt dat het van de Micherek echt goed, dat het gewoon goed inloopt. Dat is echt aan beide kanten een mooie oude kennen. Die stiet de Wiers en kom maar omheen. Gerrit de Vries. Op de Gerrit de Vries. Hier de nummers 1 en 2 in 1 beeld gevangen. Helemaal links in beeld. De jonge Jan die alweer wederom maar een vrije romme koers op bak wordt richting de bovenboer giert. Geen centje pijn. Geen centje pijn. En dan is dat toch... ja, dan hebben we een heel spannend verhaal hoor. Maar dan is dat toch de klap, hè? Dat is zeker de klap. En dan is dat ik wat het is. Inderdaad, dat zou ik eens een heel verhaal horen, maar dan is dat gewoon wat het is. Volgens mij hebben wij, ik 2 keer zo'n baanshield hier op Lemmer, vorige week. En een beetje hetzelfde idee, hè? Ja, klopt. Dan moest ik zeggen, wij konden nog iets verder terug. Hier is de girl eindig, wij konden nog iets verder terug. Dus dan is op een gegeven moment wel een trekkende waltje bij de Zeediek, die nou wel iets meer lift in die stuurboordklap joeg. Maar dit is hier eigenlijk, en dat is weer even het oude wegen van je kansen natuurlijk. Eigenlijk is just elke keer iedereen die wat oors probeert, komt er toch wel wat bekaaid uit. En dan is het, is het wederom zo'n verhaal van, god, misschien is het wel slim om gewoon die jongens met de val niet. Die verliezen niks voor niks vrij rom op 1 en 2 in het klassement. Dus die kun ik rustig bestempelen als een ploeg die er ik wel wat doelloer heeft, zeg maar. Ja, en Jens, is het ik zo dat je het beste wat de rand van het cruiserak opzieken kennen dan de midden? Ja, dat verschilt wel eens. Dat hing het gewoon wel van de situatie. Dus juist hier op Lemmer wel heel vaak dat de uiterste hoek nog wel echt wat meer rendement hebben, omdat er echt wel wat verhoort. Je moet je voorstellen, dan komt de wien van nou het Isomar, dus die komt op Nijek de baai in, zeg maar. Nou ja, daar zit wel redelijke stabiliteit in, maar zeker bij die wal. En in principe komen we alleen nog maar bij de wal van het gemaal. De rest hellers net qua meters. Ja, dan is het op zich wel verklaarbaar dat het door die kant luxe is. Want die wien die komt gewoon uit de baai wij. Of van het Isomar de baai in. Dus op zich is dat redelijk verklaarbaar. Maar je hebt bijvoorbeeld op een Snitse Mar of een Hegemar kan het best heel prima wijzen dat er meerdere kortere schiftingen zitten om een aantal keren meer, en dat moet een hele hoop wijzen, maar een aantal keren meer te draaien op een paar schiftingen. Dus je wordt natuurlijk altijd de kortste wij met de heegste snelheid varen. Ja. En op in draaien net altijd, je wordt net te vaak draaien, maar als het echt rendement heeft en die schifting is extreem. Vliegen weeken op Snits hebben we de laatste wedstrijd meemaken. Ja. Dat ging echt mal. Ik denk dat wij niet in cruiserak soms wel 4 keer op start doen binnen. Ja. Om toch te proberen om elke keer maar in die goede shift de klimmende klap in te gaan. En misschien dat zie ik een soort wedstrijd in een sectionkadraad. Dus zie ik een hoop, denk ik, op, ja, dat weet ik eigenlijk wel zeker, op een Snitse Mar. Ja. Zit er altijd een bepaald ritme in die wien, als in een skifting of een draaien? Dat zal er wel in zitten, maar ik zie net altijd in datzelfde ritme. Nee. Maar ik vind het wel een hele moeilijke mar, hè? Zeker over het Vlienbikkie in, dan is het een heel tin wientje. Maar misschien is Ingen soms een zwaar en heel misschien een strijden. Dan heb je en met de schuutjes een hoop variabelen in windkracht. Oftewel, als je net in de strook zit en je ligt even stil, dan is het bij 2 keer knipperen met de egen. Dan kan je in de hoeken komen, daar ben je bang van. Die afstanden worden vaak gerut. Maar als je met de lietse bootjes ik heel veel dat wij daar inderdaad varen. Nou, het ben wel heel vaak dezelfde mensen die zich daar wel heel goed redden kennen. Nou, ik hier de vorige week nog even met mijn Hightour of mijn Jaaphoer. Want ik weet nog goed dat laatste cruise dat ik naar de finish sta.
En dat we om die boel we hier aardig got. Met een groepje van 3 of 4 orenskippen. Wij moesten zelf achter worden. We mochten nog niet worden achteruit. Maar toen wij gingen door de wien en we stuurboord en we kregen hem samen en ik denk skift. Wat dacht je toen ziet? 40 graden. Maar ik dacht, nou, dit zult dan net. En die man op bakboord die pakt hem toch heeg op. En hij zei, hij komt wel, maar het wordt een minuut wie er dan net. Hij komt. Zoeder het ik hoopt, hè? Hij komt. Vooral. Hij komt. Ja. En toen kwam er, ja, ziet ze zo. Het wordt ongeveer 12 minuten, dan komt er wel weg. Ja, dat is wel echt grappig. Hij is daar echt wel zeker wat geduldiger in dan dat ik dat ben. Dat zit nog meer op een analytische blik, denk ik. Ik ben dan wel zo rustig. En dat is wel grappig, want hij zei het voor de start ik al. Er zit wel een aardig ritme in de Jens. Nou, dat ben wel dingen. Als je dat wieten, ja, dan is dat wel verrekte handig. Ja. Dan kun je wel, als je daar, dan kun je wel vertrouwen in het hel je op zo'n dij. Maar het bloeit natuurlijk lastig. Nou hebben we hier gewoon een mooie constante wien. Ik bedoel, het is net een wientje die soms wat minder is. Hij lijkt het redelijk stabiel te wezen. Wel leuk trouwens voor degenen die denken, god, het heeft nou net heel hard waait. Als het goed is. Heb vanmorgen even, Mart had even mij de waarman Jan Jonkman bellen. Hij gaat eind van de middag nog richting een fjouwer, misschien een vlaagje 4 zitten. Nou ja, fjouwer. Meestal had hij dan gelijk. Ja. En het leuke is, verduimd denken, god jongens, wat hebben we de hele dag nog? We krijgen na de Grutte A-klasse, krijgen we nog een inhaalwedstrijd van de C-klasse. Ja. We zijn wat dat betreft de hele dag weer bij je. Je bent wekker met Maarten Sjoerd. En we sluiten de dag out met Maarten Sjoerd. Ja, en in de C-klasse is denk ik spannend, want Joert, dat dak op een scootje wat er mooi bij ziet, die krijgt toch even een opneuker. Wij zien dat ze de tochten op die het staat te wijzen met Zwien te betiert. Ja, die binnen het uitsketten. Het is natuurlijk hartstikke teleurstellend, want we zien een tweede plakje. En terug het Zwarte Wief met Johan van As, die het eigenlijk de hele week ik al pers door. Ja, maar bij de stad er net altijd even goed bij zitten, maar wel goed naar voren zielen. Die daar ik, nou ja, we wat van profiteren. Ze het zelf ik heel goed in, maar daar toch een tweede plakje zielden. En ja, toch wel wat dichterbij komen en een plakje wat verstevigen. De Lietse Lies hier natuurlijk, het was strafrondjes, dus die had ik de hele beste wedstrijd. Dit kent zomaar als een bepalende dij in die klasse wezen. Ik wil hier nog steeds zorgen dat de hoop op zegen heel knap staan houdt op een tweede plak. Bij de jonge Jan op Injenhaan, uit een thuis op 2. En dan komt hier inderdaad de hoop op zegen. En dan komt daar achteraan nog steeds met het protestvlagje in het wand de 3 gebroeders van Egen van der Hoef. Die toch, als je dan de OCS van Juster even verdenken, die Juster ik twadde, no lighter op plakje fjouwer. Die doet het toch ik wel, zit er elke keer wel knap bij. Ja. En ja, nogmaals het protest wat ze hebben, weet waar ik net wat het voor is. Nou ja, dat zien we nooit de tijd wel luisteren. Dan komt Emanuel, de Ilkje 2 in beeld. Net als we waren maar wat is er met de Ilkje 1 gebeurd eigenlijk? Wist je dat? De Ilkje 1, ja, ik heb wel wat, die looit ergens in het dorp te lezen. En ik weet het net zeker, maar dat zal. Maar ik denk dat, volgens mij Jeroen de Vos de vorige week, die analist bij het Scootsie in Lemmer, hier daar een heel mooi verhaaltje hoor. Dus die zoen je eigenlijk nog vrij met de Ilkje 1 dat ik ken heb. Maar dat de Ilkje 1 er is, en dus is misschien net helemaal wieten, maar misschien ik wel. Dat is wel wist. Dat is een feit. Dat is een feit. Ja. Leuk om de naam Jeroen de Vos even te nemen. Die is nou scoorteman op de jonge Jan. Ja, zeker. Dus die vaart sinds zijn voormalige liefde in de B-klasse. En altijd zo wat trok hier dan moeten er oren hier denk ik net weg zien te zien. Want die man ging vrij royaal aan de leiding, zowel in de wedstrijd als in de kop van het klassement. Nou, hier hebben ze in beeld. Echt wel een eind voorziet, hè? Ja, we zien ik echt dat die Wienik echt wel van links komt, hè? Ja. Ja, die binnen het eerste gekke 4, denk ik, van de gatehouse, die zal ongeveer te richten van de startlinie wijzen. Terwijl hier dus nummer 4 was om naar boven geert. Om even aan te gaan wat de gaten in het veld binnen. En ik denk dat ze nou bij de Ilkje wel redelijk tevreden binnen. Ze zijn wel een plakje wegzakken, maar
vliegen hier begonnen, hè? Direct promoveerd vanuit de zee. Ja, klopt. Eigenlijk zonder enige echte ervaring, geloof ik. Als ik het verhaal goed mij kregen, hè. Terwijl we hier de trein dwarven, ik alweer een beeldje op hoe stuurboord. Die lieken toch rakje per rakje wel wat, Wind te hengel in. op te heljen, ja. Hey, Gerrit de Vries op zalm. Wederom keurig. Keurig erbij. Keurig erbij, ja. Dan zou dit de dageraad wezen kennen. Op 8. De westenwind die nu uw stuurboord achter ik denk Blauwhuis langs giet. Denk ik, ja. Ja, dan komen de trein dwarpen. Kom maar weer een plakje Jochem. Die bent toch. Die schat je toch wel lekker tot het veld heen. En als je dan. We binnen het zien vertolven. Dan zit er eventueel ook nog wel wat meer in. Dat ze dan een beetje naar voren de schade weer kennen. Ik ken ze toch enigszins. Ze hebben er ik al een 8 shield. En dus een tredje in het zat we zijn. Dus die tredje die. Het is mooi wij zou dat hun oudtrek bloeit. Maar dan krijgen ze er in dit geval wel Jochem punten bij. Dus dat is wel. Dat is ook wel wat. Wel flink. Flink potje. Is dat zonde? Ja, dat is toch zonde, ja. Dat is dik wat van de week ik al zijn, hè. Helemaal onderin. Het is als je daar wijze wel prima, alleen het heeft natuurlijk het risico. Want op een gegeven moment houdt die linie gewoon op. Ja. Ja, en dan, als er geen plak meer is, ja, dan... terwijl we hier de met name ja, die is wel op de niet draaien, jongen. De westenwind. Willen ze mooi vol op die bakboord. Die doet dit wel keurig. De westenwind die heeft toch wel aardig, toch wel heel aardig oploeft. Maar dat precies voor nodig is, weet ik niet precies. Wat me toch wel opvalt, ziet ze al een paar dagen dat ik heel eerlijk ben, dat wordt gewoon zield mijn protestvlaag onder het zwemvest. Ja, ik denk dat hij een beetje indruk probeert te maken op de Empire. Ja. Toch schintelen van hey, ik heb er les van. Ja, inderdaad. En ja, ik vind het zelf, ik hou er net zo van. Als dat dan zo is, Nee. maar... Nog eens op de SK is altijd wat kritiek dat al die vlaggen er altijd in. Daar ga je gelijk aan. Daar is natuurlijk wel wat van zes inderdaad. Maar dit is, het valt mij wel eens vaker op dat ze inderdaad alle keer die protestvlagen in de bussen hebben. Terwijl we in de zeker jaren dat hier een UT-situatie, ik werd een protestvlag erbij komen is. Ja, dat is... Nou, dat is dan Ja. weet ik het net. Dan breekt mij de klomp. Ja. Ja, dat is toch wel apart, want de kunst van het leuk bij elkaar zien is toch voornamelijk... ik even om het met elkaar op te redden. Hè. Je bent een weekend zielen met elkaar en dan je elke dag met elkaar een vechtje binnen. De Galmdam, ik weet het net zeker. Maar die koel was een rondje draaien in. Ja, daar ligt het op de trekker trace al op, ja. Dan weet je toch... Harmen Soes is, dan weet je toch aardig in de Sack Night zit ze. Ja, dan weet je zeker in de Sack Night. Ik vind het net sportief, als het echt zo is. En ja, cheers met het is wel een rondje. Nou, ik heb het er net aan uitzien. Dat ja, nogmaals, die beelden vertekenen voor u wel eens een beetje. Dus daar kunnen we een keihard oordeel ik kan doen, maar het is wel apart dat je bij alles... we zitten helemaal achter in het veld. Plakje, tredje, viertje, vijfje. Ja. Dan denk ik dat de frustraties ik dan wel een onderdeel binnen. Het is net altijd chic in mijn eigen, maar goed. Nee. Maar we gaan gewoon door. We gaan gewoon door. Met hier de lege walden. De lege walden. Komt ook gewoon in beeld. Met Die dus de betiert starten. Wie in mijn eigen hebben ze net waarom schenken. Dus... Onze bemanningslid Atsering de Leeuw. Hè, die is ik bekend, hè? Ja, het is natuurlijk, het is echt bizar. Een eerder heel oud. Eerder mijn jongen. Eerder oud. Ja. Eerder. Kaak kapot. Eerder mijn jongen. Eerder mijn jongen, ja. Kaak kapot, rugwervels in de knoei. Ja. Nou, wat een klapper. Dan leidt je erom, maar het weer een rare dag. Ja.
Ja, die Maar wat hoe het op zich zit, die had een historie hè, met dit ja, die had, Sien Heid is mede-eigenaar geweest van, Rien de Leeuw is mede-eigenaar geweest van de Legerwal. Nou, Atsering vertelde best wel een soort hoor. En ja, ik krutske dat hij er op Shield had, ik altijd het idee. En dat vind ik mooi. Atsering die, met het verhaal die bij u maar die onvaring op de hennen, nou, het ziekenhuisrak is. En ik ben echt een liefhebber, zonder voor hem dat gebeurd is. Of voor u al eer eigenlijk, want hij moest na het Sering ik missen. Een fantastische kracht. Ja. Ja, Legerwaarden, het hij wat mij vertelt in soort toer. Leuk. Een liefhebber deluxe. Zeker. Ik weet iemand die onlangs ik een zeg kwadraat kocht had op zichzelf. Ik werd te verbeteren in het wedstrijdziel en dat is wel leuk hè, hoe dat gaat, want je wordt er echt een betere zielen van. Door de liefste situaties, alles gaat hier op een schuitje relatief traag en rustig. Maar is aan zeg kwadraat al wat verboord dan ik maar. Dan is het snel een keer 2. Dus het is al een sneller handelen. Dat is het ik zeg kwadraat zieltjes hè. Veel als de bank om. Ja. Ik heb je druk op van mij voor het bek krijgen. Oh, maar ja, klopt Jens. Een simmerwedstrijd in Snits. Ja, jongens, een week of jou, 4 of 6, weet ik veel. Maar als je dan nog nooit iets een 6 kwadraat shield hebben, dan is het wel... naar de koek, hè? Is het wel al je naar de koekie, ja, dan is het wel al heel liets en snel en weet ik veel wat. Doe je er niks aan les van die pols, weet ik nog. Toch, toen naar de kant kwamst. Nee, de dwaalau, ja. Met een soort RTL Boulevard wordt dit. Maar we moeten de blik even op de wedstrijd houden. Terwijl we de hoop op zegen om de linker ton against joggen. Is volgens mij de 3 gebroeders in hetzelfde tempo om de rechterboeigung. Dus die kiest toch de aanval. En ergens kun je dat nou wel iets meer verdedigen. Maar dat heeft voornamelijk met het feit te maken dat Singot op de achterblues een heel lang grutter is. Ja. Ja, we zien de jonge Jan die ik alweer op bakboord volgens mij op de boei draait. Crack draait, dus die loopt alweer op de leelijn en die is alweer richting de bovenboei. Die maken de wedstrijd net moeilijker dan eerst iets, hè? Nee, maar dat is wat het is. Ik bedoel, ja. Hou het simpel. Hou het simpel. En de U-tentu is volgt. Maar ja, er zit voor hun verder weinig in. Ik denk dat de U-tentu het ik goed doet. Die hoed ik er in de aanval. Die denken gewoon van nou dit is goed voor het klassement. En we vechten het morgen allemaal uit. Dus in beiden. Ja, en het is heel simpel. Hè. De U-tentu's 2 wedstrijden in je plakje achter de jonge Jan bloeit, dan is er net zo heel veel aan de hand. Dus die hebben daar het risico ik net te nemen. Ik praatte vanmorgen even met Luc, die wier dus eventjes. Toen vreeg ik hem nog, ik zei, wil je nou heel graag kampioen worden? Ja, ik wil heel graag kampioen worden. Maar het belangrijkste is dat we promoveren. Om ik weer even de verhoudingen weer even op scherp te zetten. Die man die trainde er inderdaad een hoop voor, die ben er heel erg mee bezig. Natuurlijk is kampioen weer mooi, maar ik denk dat iedereen eigenlijk met hetzelfde doel wel een beetje in die vloot zit. Dat is dat je divisie omheen komt. Dat is uiteindelijk wat je wil, denk ik. Dat is wat je wil. Terwijl we hier helemaal achter in beeld in het midden, de jonge Jan wederom heel mooi de wien vanuit de Isomaar pakken, jongen. Daar stiert ik wat meer wien. Hier mooi te zien. Die hebben mooie broers voor de kap. En dan heet het vrij simpel. En dat is soms de grap aan het zielen. Hè. Het proberen om het zo simpel mogelijk te houden. In dit geval kun je alle je capriolen niet helden. Maar als het net over hoeft, dan hoeft het net. Punt. Als je het beeld van de Lemmer, maar de scootjes. Ja. Pure reclame voor Friesland. Ja, mooi werd het net. En natuurlijk de vraag, sorry Jim, ik mij jongens. Je kan IFG scootjes op Instagram altijd even taggen. We vinden het hartstikke leuk. We hebben er een fotootje bij sturen van hoe je maar bij zit. Ik kan me voorstellen dat er een hoop mensen ik Joert was jongen. En we gaan toch een beetje staan naar de apotheose van dit IFG-kampioenschap. Dit is de allerlaatste wedstrijd voor de B-klasse. Terwijl ik zorg dat er
de veertlight hier in het rubberboordje. Die wordt nou in het rubberboord omheen getild. Er is een man aan boord komt bij... Ik heb het net heel gauw checken. Een MOB. Dat is hier van de Skeerkel. En die pikt hem weer op. Dat zou wel lastig zijn, dat denk ik. Of net? Ik denk dat het wel lastig is. Ja. Denk ik. Terwijl de jonge Janne weer om de bovenboei geeft. Ja, ze zitten hier de hele tijd. Nu is harde flirter ik maar met die jongens. Maar de grappen worden misschien net beter. Het zal Peer dezelfde meest wijzen, maar... Nou ja, was zo correct zeist. Jens... het is wat het is nou. Er zitten aardige tekeningen in de wedstrijd. En ja, het is een lange klap op stuurboord, klap naar bakboord en je bent er weer. Dus ja, de situaties die ontstaan vaak bij de bovenboei of de benedenboei. Maar muts is dat het best wel relaxed verslag aan is. Ja, dit is prima. Show je achter in beeld de Hoop op Zegen hè, met de P in het zeil. Die is tegelijkertijd om door de gate gong met de 3 gebroeders. Dus die komt helemaal vanuit de orenhoeken. Dan is het aasten toch wel heel nieuwsgierig om te zien hoe dat... terwijl weer de Skeerkel... die volgens mij krijgt de boei al rond. Maar... Ja, die had, ik denk, zijn drenkeling ophellen. Volgens mij ben je verplicht om degene dan weer op te hellen. Maar toen zouden ze er eens hier op boord. Ja, of werd er aan boord bracht. Dat is maar correct de vraag even. Ja, precies. Dat rent wel los. Rent wel los. Is dat het volgens mij maken? Ziet ze dat er hier op boord valt bij die eigen schip? Ja, wel, dat heb ik volgens mij maken. Het liep mij... Ja, ik weet nog wel een heel mooi verhaal daarover. Hebben Ronald de Jong. Misschien wel bekend bij hem. Ronald. Jong. Ja. Ronald de Jong, toen wie dus hij nog skipper op Heerenveen. Hè, toen die voelde boord en Ronald die mocht wel graag voor de camera staan. Dus, als er dan een interview kan wie, dan kwam het kapje van Ronald ja. ik weg. Geheel toevallig. Maar ja. geen probleem, Ronald is een van mijn allerbeste maat. Dat is net mijn beste maat. Maar Dat Ronald die donderde op boord, vlak voor de start. En een cameraboordje van onder Friesland weer erbij. En het weer zo van, met 2 handen het zwemvest opblaast. Ziel maar droog! Ziel maar droog! En daar weer de camera bij, hè? En er weer de camera bij, hè? Ja. Voor de ziel maar droog, ziel maar droog. En wij, ja, dat doen we zeker. Ja. De groeten. Dat is voor mij. Maar dan ben je eigenlijk bijwijzen. Dat zijn van die anekdotes die je dan als ploeg in die jaren mij maatje. Maar dat is hartstikke leuk. Maar ik kan me toch voorstellen, even een serieuze noodwerp op dit verhaal. Als er hier op boord dat deed dan wel even schrikken. Ja, je schrikken zeker. Hè. Je zegt eerst natuurlijk wel dat het altijd oké gaat met diegene. Ik had er letter nog wel een paar omlaatje. En dan, ja, dat zei is dan... dan is het al gauw weer goed natuurlijk. Ja, dat is als het maar goed gaat. Je hebt de Hoop op Zegen in beeld. Die zal haast toch ergens een keer de 3 gebroeders inkomen. En dat is dan wel een leuke twist nog even in het verhaal wat nog rint. Want die binnen dus beide helemaal de uiterste hoeken in die in een links houden door de rug zou. Ongeveer tegelijk ik om die gate ging. Dan is de vraag, en ik heb even het verhaal misschien even of bevestigen of ontkrachten, dat deze kant waar ze nou bij komen wat beter is. Stel dat de 3 gebroeders de Hoop op Zegen hier nog pakt, dan... Dus ze komen er wat dichtbij, liep het op de track and traces. Track and trace. En dan komt die... Ze zijn echt, ze zijn tegelijk door de poort gegaan, dus het is... ik ben benieuwd dat ze hier weer door elkaar... bij elkaar uitkomen. Ja. Nou, terwijl links in beeld de vrije Frisena's jongen, die lieken te tonen vrij royaal hoe ziel te hebben. Een dikke knik op een schoortal. We shot ik aan het wimpeltje hier bovenin bij de Hoop op Zegen. Die stiet vrij via buiten de gaffel. Dus die man, en hier hebben we de 3 gebroeders ook al in beeld. Dus dat doet elkaar dan net zo heel vol dan. Nee, dat grappig om te zien.
had het wel helemaal aandoet. We zien dat op Trek en Trace dat het Treien Warpen ik helemaal die hoek in ging is. Dus dan is het toch ergens wel weer even nieuwsgierig. Zo die mut natuurlijk wat weerje. Of mut, die leidt jochende. Het is natuurlijk voor hun wel een overweging burger om te zien hoe dat dan met elkaar uitkomt. Nou, als ik eerlijk ben, dan denk ik dat die Treidwarpen, ja, als ik het versees maai, dat hij toch wel weer in een stapplakjes naar voren tas karelt. Ja, het zou voor hun een goede klap wijzen. Dus het zou zitten dat ze dan straks misschien een zone, maar ja, dat is zaken voor iedereen, maar dat... Hebben we daar de hoop op zegen, op nummer 3 ziet ze. De hoop op zegen, ja. Gevolgd door de 3 gebroeders. 3 gebroeders, het scootje van Gorredijk. Gediek. Zitten ze er toch even keurig bij na de dag van gisteren. Bijvoorbeeld dus mijn protestvlag, CB of wat, nogmaals was het net bekend. Maar de voorsprong van de jonge Jan is dan wel ongekend groot dat punt. Dat wie er al. Ja, dat heb ik echt puur met die vrije wintermatchen die je hebben, hè. En ja, dat je gewoon je dingen, dan kun je skipper in laten. Je had ik voor u thuis. Voor de wien ziet er niemand achter je aan, je hebt geen les van elkaar. Je kunt je eigen ding doen, je kunt een mooie wienbaan bloeien. En ja, heel is het dan ook gewoon wel relaxed? Als je dan Sanai voorlezen, wil je dan ik wat relaxter? Ja, dat is wel het gevaar. Is natuurlijk wel dat je een beetje flink dwang je in, zeg maar. Maar het is best wel relaxed, want je bent gewoon, je kan in principe alles doen wat je wil. Je kunt verdedigen. Ja, alles kan gewoon. En dit is gewoon, ja, ik kan net zeggen dat het net relaxed is. Het is best wel relaxed. Dat kan natuurlijk prima werken, hè? Vanuit een bepaalde adrenaline uit de start komen. Dat je, als je weer een stukje voorkomt, ik werd vanuit een bepaalde ontspanning ziel niet. Hoe net is dat het er minder van wordt. Nee, zeker net. Maar het gevaar is wel dat je moet het natuurlijk altijd scherp bloeien wat dat betreft. En ja, en dan kun je kan ook als jonge Jan zijn er wel denken van nou, wat binder. Nou ja, er kan nog wat gebeuren. Stel je voor, er gaat wat steken of zo, dat ken ik al hier. Hè. Ja. Dat is, hier de bovenboei, daar komt Gerrit de Vries. Volgens mij zullen we aan de rechterkant hier de schaduw van de Treien Warpen komen. Ja, die man die hebben... Die schoot hem denk ik toch voor de dageraad, ziet ze. En ze werd een plakje pakt haast. Ja, zeker. Wat er het opraadt. Die munt natuurlijk, hij komt op stuurbord wel op een boei aan. Dus die munt, we krijgen in principe eenzelfde situatie krijgen als Gallemerdammen en de westenwind. Sjen hoe Koeland deze twee met elkaar binnen. Maar ik denk dat ze hem nou langzaam indraaien, dat ze hem ik al wel helje. Dan is het rakje voor rakje, plakje voor plakje. Ja, zeker. Nou, dat was het dan toch goed. Absoluut. Want ze zijn riekelijk let. Volgens mij hebben we omgegaan, of net Jens? Hoe wie dat ja, ze winnen helemaal onderop. En dan zo'n je god jongens, dan het is alleen echt best wel een voorlijker dan de rest. Zo'n je god heet dan het jij erin gaat. Dat is altijd lastig op zo'n moment. Ja. Ik denk dat ze onderin natuurlijk net geen woorden hebben. Nee, en ze kent denk ik het stadskip ik net heel duidelijk zet. Dus dan moet je toch een beetje op je eigen gevoel houden. Maar als je dan riekelijk let naar waarom gaan en je kan dan toch zo waarom komen. En dan kom je in dit geval als achtste om een bovenboei. En dat is gewoon heel knap. Ja. We jaren nou in de keer dat de finish erin komt, erin leidt. Dat betekent dus dat de jonge Jan nou krijgt. Zo de blauwe vlag, hè? Ja, dus de blauwe vlag. Dat betekent dat de jonge Jan krijgt om bij de boei weer om de linkerkant dat die onderwijs is naar de finish. En dan moeten we haast even zien hoe dat eruit komt. Ja, dat is net het spannendste deel van de wedstrijd meer, denk ik. En dan de uit en thuis zet ik een vrij groot gat weer naar de jonge Jan. Maar zeker ik ten opzichte van de hoop op zegen. Dus die is er echt met zijn 12 royaal uit. En dan kan je toch zien dat die gewoon heel constant presteren bloeien. Ik maak een klassement, maar zeker ik in de wedstrijd die we dan shoppen. Dat is best wel knap, hè? Dat je elke dag
elke dag weer. Je moet het dan maar even doen weer. Ja, je moet het dan maar even aan inderdaad. En we zullen, inderdaad, zoals de jonge Jan en die er elke dag toch wel echt bij zitten. En wat wel grappig, Juster, wie ziet ze er wat minder goed. Of wanneer wie dat? Juster of jij Juster? Zien ze er wat zien ze er wat minder goed bij. Maar dan wien ik allebei dat ze er wat minder goed bij zitten. En dan houdt het gewoon mooi vast. Wat ik wel mooi vind om te zien is de hoop op zegen, maar Mark de Koe. Dat die hier nou op een tweede plekje leidt. Hij moet het natuurlijk nog even verzilveren. Ja, alleen nog zag ik morgen wel weer een opstekker voor die man. Mali en Fraalie dat ze nou op een mooi tweede plekje lezen, denk ik. Ja, absoluut. Een succes heeft altijd wel even nodig. Het werkt gewoon in zo'n team. Je moet je voorstellen, je bent een week met zo'n team op paard. Ja, uiteindelijk doe je toch alle keer hetzelfde. Hè? Dat is het best mogelijke resultaat haal je in die week. En op het moment dat dat eventueel net helemaal slaggert, ja, dan is het gewoon best vervuld. Ja. Dus dat kun je onderling wel eens merken en opvallen. Nou, we zien hier nou ook mooi de jonge Jan daar rechts boven in beeld, dat hij in hetzelfde, ze zitten beide weer, zit in hetzelfde cruiserak als die jongens, of die man die nou hier om boven moet komen. Komt dus Uzremi nog even op stuurboord. Even zien hoe dit komt, maar die zullen maar tussen draaien. Ik denk net dat hij er nou achterlangs ging nog. Nee, ik denk hem, maar... Dat ik al heel krap naar de boeit aan, want ze zien dat wel met. Ze zien dat God aardig dicht. Ja, ik ga er toch achterlangs. Maar dan komt daarachter ik al weer niet aan, dus dan wordt het een strakke actie. Ja, en dan gaat het er wel voor. Er komt de verwisseling aan, die zit ik toch een heel lijn achterin. Hè? Dan wordt zijn keuze toch riekelijk let maken, vind ik, om er achterlangs te gaan. Je wil eigenlijk weer aan de wiel lezen op het moment dat je achter het schip zit, dan wil je achterlangs gaan. Om zo min mogelijk meters te verliezen. Oftewel, jij erin schatten dat je dat net heel in en dan jij er al del sturen? Ja, jij je verlies even pakken. Ja. En vooral midden in een cruiserak is dat mooi, want altijd als je stuurboot er achterlangs moet, dan word je net de volle meters kwijt rijtje, want vaak kom je degene ik wil wat zien op bakboord en dan bestoot je in het voordeel, dat stoot de voorrang heeft dus maar. Ja. En vandaar is het gewoon heel belangrijk dat je dat echt op een scherpe manier doet. En maar ja, je bent bij een bovenboei en je had dat iets minder. Zullen dus ik de verwisseling op plak 14 en 15, die nog hebben hem aardig prezen omdat er nou net een outtrekker heeft, maar je hoort het er hier wel. Ik denk dat dit een but. Ik hoop dat het een but, want zo'n wedstrijd kun je net nog een keer permitteren. Ja, dat is wel, ik vind dat wel jammer. Natuurlijk, en Daan van der Meer die zit er dan ook net goed bij, maar even van de hoef wel hè. Ja, dus dat we dan even snel rekken. Stel dat de drie gebroeders hier bij een derde plakje komen zoenen, ze op zo'n 20 punten komen. En dan de nummer 3, de Treien Warpen, die zit op 15,9. Die leidt op een 8e plakje. Dus dan groept dat gedeelte toch wel weer wat in elkaar. Ja, dan had het rijden waar het nog wel zijn tweede plakje vast. Ja, hè? absoluut. Ja. Absoluut. Maar goed, dan helemaal in ieder geval altijd zo'n beetje bloei zoeken. Dan helemaal nog wel een leuke strijd voor dat oren promotieplak. Ja, nou ja, het is natuurlijk Eger van der Hoef van drie gebroeders van de Gediek, die heeft natuurlijk nog wel een protestvlag in het band. We weten net helemaal wat dat voor is. En dus sorry dat we je met schuldig bluwen moeten. Maar ja, misschien dat dat nog invloed heeft. Dat dat nog invloed heeft. In principe, als hij het protestvlag heeft, dan is het de uitdelende partij. We weten net dat ik een protest in hem heb. Ja, want dan wordt het woord penibel. Maar stel dat hij, ik zit nog wat, stel dat hij een protestsituatie ziet niet van zijn voorgangers nog heeft. Dan zou het hem een andere situatie opleveren. Kijk, maar goed, dat is vooralsnog speculeren. Ja, klopt. Hier de jonge Jan, een mooi, prachtig mooi plaatje. Op wij naar de finish. De Sjom hier al in beeld, de finish. Onderin het finishskip.
Iets rust ervan in deze lijn leidt de bovenboei. Daar moeten ze terug in, tussen het merkteken en het schip met de blauwe vlaggen. En dan... ja, dan is het gewoon een hele solide wedstrijd geweest. Iets, hè? Goeie start. Ja, mooi in de midden. Vrij. Ja, ik denk hartstikke best dingen. En dan laat het scheepje maar lopen. Onbedreigd. Hij had het één keer echt in de situatie geweest. Voor dadelijk op stuur wordt bij de eerste boei. Heel goed ertussen. Ja. Dus dat is... En dan met het raakje in. Ja, als er met nog een kooi te lucht vallen, dan dat zou het nog misgaan kunnen. Maar, ik denk het net, ziet. Ik denk het net. We werden nogal... Ja, nou ja, het is nogal prezen om deze roemruchte uitspraak, hè? Ja, maar dat ben ik geen uitspraken die... uit de lucht vallen komen. Nee, want juster, ik weet dat we het al hier in Bovenburgum op het Nijs lezen. Er is een fietser, oerroen. Vol gas is er een koer heen en waarde. Nou, dan wist toch het wel. Iedereen kon het lezen op Friesland. Maar, dus het is ik in... Het kan zomaar. Ja, slecht verhaal. Doe even een slokje wetten, ziet ze. Dat is goed. Ah, dit is toch... Wat zie je nou krijgen? Ja, dit beeld. Dit is zo mooi. Ik vind dit prachtig. We hebben hier... ja. Nou, ik vind het echt mooi, Jens. Ja. Zullen ze het nou één keer zeggen willen? Ja, ik vind het echt vind je het mooi, hè? Ja. Wat vind je mooi, ziet ze? Omdat ze die zelf inleven kerst in deze situatie, dat je dat ziet? Ja, ik kwam een beetje het gevoel. En ze klappen al wat op het dek. Hier, prachtig mooi. Die man zal hartstikke blij zijn met deze overwinning. Zit ik dik te zien. Grote blij. Zit er even naar. Prachtig. Volgens mij is het mooi. Ik ken het ultiem rekkenwonder. Maar dat zie je mij in ieder geval een promotie naar de A-klasse veilig stelt hebben. Dus dat zal 12 verschillende soorten blijheid wezen. De ene is met de overwinning van Joert. En de tweede is denk ik mij het behalen van het grote doel. Ja, en dat geldt ook voor zijn naaste concurrent. Luc Elzinga, maar de Utentus. Ja, die kunnen morgen nog even een leuk potje omstreden. Ja. Zoals morgen het commentaar van de B met waar mij. Ja, leuk. Hier in beeld. Luc, machtige schiet schip. Sneller dan het licht. En ze zielt te rekenen, want ze zien echt heel best deze weekend. Ja. Dat vertelde vanmorgen het oude tuchje van Henk Rechtsen weer op, 18 jaar oud. Ja, dat is toch wel weer grappig dingen. Ik ben natuurlijk ook bezig met innovaties en hoe het sneller en beter kan. Soms is het niet natuurlijk te lezen, maar het is ook iets wel weer heel grappig. Ja, dit vind ik een mooi beeld. Hij stuurt mooi, zit mooi onderin. Focus. Ik vind het prachtig. Zo is het ook wel een beetje, hè, als het in die bubbel zit. Ja, dan is het helemaal gefocust in die... Je ziet gewoon dat, ja, we hebben hier meerdere beelden, maar we zien gewoon echt een prachtig beeld hoe gefocust en geconcentreerd hij het sturen is. En dat ziet er gewoon goed uit. Mooi hè. En de uitertussen zit het prachtig. Hartstikke mooi, hartstikke blij wezen, want hier moet ik denken, als ik goed is zeker promotie. Hij begint zelf, dat is wel leuk, hij begint zelf te tikken. Ja. Ja, dat is gewoon geweldig. Dat is toch mooi. Ik ben absoluut een liefhebber iets, hè. Ja. Mooi. Een stukje ontlading. Ja, prachtig. Voor hun geldt hetzelfde. Ik denk dat daarmee promotie veilig is. En dan hebben ze morgen toch wel een beetje als, ja, misschien zorg ik dat verkeerd, hè, maar als toetje kunnen ze morgen met elkaar nog om een kampioenschap strijden. Ja. Ja, wat ik gewoon, ja, dat zijn de mooiste wedstrijdjes, want dat is wel je willen. Hier het duel nog een plak treien, dus zullen we dat de drie gebroeders een beetje heger koeien en ik wat heger uitkomt. Nu zal de hoop op zegen hem als het goed is
toch wel dusdanig positioneerd hebben dat ze de finish wel aankennen. En dan is het nieuwsgierig wat dat nog iets van spanning brengt hier. Maar ik denk dat dat genoeg is met normaal sprutsen. Of hij met hem dusdanig riddel te kennen, de 3 gebroeders, dat ze hem op snelheid nog wat van kennen. Ja, maar de koe die hem iets heger op stek, zeg maar. En 3 gebroeders liep dat hij een beetje meer in had. Misschien om er wat naast te komen en daarna is maar de hichte wat te pakken. Maar ja, het vertekent nogmaals, ik een liefde voor is. Dus we moeten aanspreken zien hoe dat bij de finish uitkomt, als we dat nog maar krijgen. Ja, deze moet ik al wel een stukje, denk ik. Ja, maar we zien toch dat Maarten de Koe hier hartstikke mooi eruit snijdt. Die kan heen aan de wien. En ja, ik weer een mooi gezicht. Synchroon. Terwijl we hier de Brezem door het beeld jongen. De Brezem. Ja. Van Wiebe Kooistra, vriend van de show. Ja, zie je hier mooi in beeld, hè? Maar de koe die echt die hichten pakt. En, dit is net die code die je toch correct bedoeld is, hè? Nee, zeker niet. Nee. Die echt de hichten pakt en de 3 gebroeders die hichten eigenlijk net harken in. Dus je maar een voorzichtig achterzakje. Jou de kant dat je de macht hebt, hè? Als je dit kennen in dit spultje en je kent hem onderuit pielen en in achtergloeien wat in de vuile wien krijgen, dan... Dat is puur, dat is echt wel heel dat is wel lekker. Ja, daar zit er ook gewoon boven. En, zeker pijn. En de 3 gebroeders die hebben er echt een bultles van. Maar ik denk net dat ze het vierde nog een hoofdles van oren gaan zullen. Zullen gewoon al in beeld komen. Dus die gaan denk ik naar een hele mooie trainerplak voor hun. Ja. Dus, leven heel erg kwijt. Het gebeurt net alle dagen. Nee, het gebeurt niet alle dagen. Correct wil zijn soms heel het succes geven nodig en dat zie je hier ook aan zien. En misschien is het leuk om aan te stellen dat achterdekking van Mark de Koe, als je bemanning. Ja, die heeft... ja, die ben blij, denk ik. Ja, die heeft hartstikke goed volhouden en dik verzin wat is. Ja, je ziet nogmaals van de 3 gebroeders die zakt er helemaal onder waai. De wimpel wel vrij heel erop te hebben, dus misschien dus ik wel bewuste keuze om het leger te varen. Ja. Ik zal het zeggen, maar in principe ging het net niet wil. Dat is net ideaal. Hier het achterdek. De koe zit al even van hey shit nou. Is mooi. Ja, dat is hartstikke mooi. Eén voor je, probeer het nog zeggen nou. Ja. Maar ja, die wel wat krachtterm, potverdikkie. Wat mooi is jij dan. Kijk dat we oer ook bij zitten, want wij hebben de beeld van Egon van der Hoef ik alweer op de achterdek erbij. Zie je hem nou net? Ja, daar is ze. Ja. Van mij is het derde compliertje. Een juichje. Nou. Prima. Ja. Ja. Ik denk weer toch wel iets wat gematigd, toch? Ja, klopt. Maar ja. Maar nogmaals, we weten net wat er eventueel nog in een protestsituatie komt hier. Maar, ja, hartstikke mooi. Hey Jens, hartstikke bedankt. Deze wedstrijd is voor u nou gebeurd. We gaan nu naar Maaike. En Maaike die zit denk ik maar eens Pieter Herma. Maaike, succes! Hup Maaike! Jens en Sietse, dankjewel. En ik voor je mijn commentaar vanzelfs. Scootje de jonge Jan gang als eerst door de streek. Mooi Bart Westerhof en zijn bemanning. En daarachter de Utentus, mooi Luc Elzinga. En naast mij zit Reense Pieter Herma. Welkom, leuk dat je er bent. Ja. Dus is het commentaar van de Lietse A weer faciliteren. Maar we zullen eerst even waarom nooit deze wedstrijd. Ze doen behoorlijk uit. Ja, wie het een makkelijke overwinning voor Bart Westerhof? Nou, het liep er wel op. Hè. Het was heel duidelijk zelfs is dat de nummers 1 en 2 eigenlijk op een gegeven moment de vrije wien hebben. Ze dienen eigenlijk steeds hetzelfde. Hè. Een stuurbootslag naar het gemaal, bakboord naar de ton. En dan de skipper daarachter, ja, die ziet elkaar vallen in het voorwindse rak in het paard. En dat, ja, dan krijg je het verschil. Ja, die nummer 1 en 2 hadden we nooit algemeen klassement joggen. Die zitten dicht bij elkaar. Hè? Is dat spannend in deze klasse? Ja, dat wordt morgen wat even jongen. Dat wordt morgen echt heel erg spannend als je naar die getal. Want
Er zitten nog aan 12 punten tussen. Maar ze hebben hartstikke liekevolle twadden, liekevolle tredders. De mast morgen nog heel rekken hier. Om te zien waar Haast een kampioen wordt. Ja, dat wordt een spannende wedstrijd dus. In de Lietse A is ik hartstikke spannend. Hoe zit het daar ongeveer ervoor nou? Nou goed, we met een 12 wedstrijden en wij zijn altijd in Lemmer, vooral Joert, kies het eigenlijk alleen maar verliezen en dan kies het nog net winnen. En dus de eerste size hebben we eigenlijk al nog kans op het podium. Ja, want als je al dikke punten hebt, dan telt het hier gewoon weer mee. Ja, en de meesten hebben eigenlijk al dikke punten. Dus alle punten die ze nou de komende 2 dagen krijgen gewoon netto onder de broek zullen we dan. Want alle loeker hebben ze eigenlijk al hier al. Ja, dan ben ik een soort scootjes die we hier zeggen, maar ik in de Lietse A, die net alleen nog de IFK-zielen of echt gewoon wedstrijdzielen door het zielen, maar ook een orenwedstrijd zielen. Ja. Bijvoorbeeld de verwisseling, die dacht ik mooi onder de strontrace. Ja, is dat een soort in de scootje dat er een maar toch onder de IFK's en onder die strontrace? Ja, een peer wel. Er zijn een peer meesten die ben echt liefhebber. Ik zelf ook. Om de strontrace mee te doen. Dus het is natuurlijk een oefening onder zeil nemen ze dat. Hè. Het is eigenlijk geen race. Maar het is een fantastische leuke wedstrijd om te doen. En er stukken wat uit de B en de A door ik mij onder de strontrace. Ja. En dan bijvoorbeeld Bas Krom van de verwisseling die het nou in de B-klasse zielt. Hij, Zo zielt nou net helemaal vooraan, maar in de strontrace lijkt het vaak wel een kop. Hoe kan dat? Ja, met Bas is het wel leuk. Mijn zoon zielt ook met Bas mee in de verwisseling. Maar Bas eigenlijk is het nog steeds altijd onze angstgekener in de strontrace. Hij is koning strontrace, had hem heel vaak woen. En dat doet hij fantastisch. Dus dat is echt een orenwedstrijd. Oorwetter, oortactieken. Dus het is, daar is hij echt heel erg goed. Ja, dan moest het skip ik helemaal ombouwen. Ja, ze varieert vaak met 12 trekjes, soms 16 man. Maar de strontrace varen we dan maar 4 of 5 meesken. We hebben 2 dagen onderwijs en het skip wordt echt heel oors. Makker dan bij de IFK's, dat klopt, ja. Dus er zelf ik al mooi in, maar de beste skipper was in de IFK's. Wat vind je nou mooier? Ik vind de strontrace mooi. Ja, om heel eerlijk te zijn. Ik heb 15 jaar mee met die IFK's. Ik kan heel soort willen gaan, maar die strontrace is als dan midden in de nacht op dat ISOMAR. En dan maak ik alle turen die 6 maakt opknoopje. Dat hele OS wat zie je helemaal die IFK's. Dat telt net, dus dan maakt alles omhoog knoopje. Ja, dat is magisch. En dan zo'n skipje, hoe die ISOMAR soms met zien overknoop. Hoe de markt denderen, ja, dat is echt heel mooi. Ja, heel wat oors dus als een wedstrijd zielen. Doe heeft zelf ik mij zielt. Zo best komst van 4 uur kist een heel soort scootjes. Ik uit Jennewoord. Ik neem even de Zwanneblom. Daar heeft ook een bijzondere boom mee. Ja, dus de Zwanneblom is natuurlijk een bijzonder skip. Hè, want hij heeft vaak Jelle had hem helemaal opknapt, maar Jelle is net de eerste. Hè. Het skip die is natuurlijk gebouwd voor de vracht in hier in 2230. En het een kampskip was, maar het in 1984 al maar de A-klasse. En hij is toen in 1990 verkocht, net een Agen, maar een Anne Hummel. En dat wie de partner van Agen en de vrouw van Agen die Anage oprucht net de zielskwallen en de surfskwallen. En zij hier echt die bouw met dat scootje. En zij het extrondrace. Jarenlang, nevens mij, wie zij de eerste vrouwelijke skipper die dat onder waren om bij de strondrace mee te doen. En dat het skip hier eigenlijk een heel soort potentie vonden wij ook altijd als instructeurs. En ik zielde zelf maar de Eureka mij toen, maar Agen aan jaren 90. En Anna woerde dus ook heel graag IFK's doen. Zij wie van doel om maar de Zwanneblom IFK's te doen. En dat is helaas natuurlijk nooit gebeurd. Ze is verongelukken in 1998 op een verschrikkelijke manier. En toen hebben wij als team zijn, we willen toch die Zwanneblom het meer potentie in de Eureka in de wedstrijd brengen. En dat, Agen zei het eerst helemaal niet zitten, maar de Eureka wie is een skipje. En we hebben toen maar als team zei, wij maar dat ding, we willen een kleermeidje. En toen 2000 hebben wij die in mijn linientuig van Engelina en een lien de zwurden van Johannes Hopma, weet ik nog wel. En we gaan direct op de brandweer. Ja, en toen 2003 hebben we de strondrace woen. En 2004 hebben we de IFK's woen. Ja, hoe bijzonder is het dan om dat op dat skip te zien? Ja.
En dat was een 15 net de student uit Grijns hebben geskoft. Haan, en die hebben ik nog wel mooi mesield. Johan Dankert en Brand de Vries. Ja, en nou weer een nijteam, maar Jelle. Dus fantastisch zo'n skip. Ja, zo mooi om te zien dat zo'n skip dan ik weer teruggeet en weer verder gaat misschien onder een oorteam, maar in die vloot zielen bloot. Dat zie ik heel volle bij orenskoetjes waarom, of net? Ja, ik zei, krijg ik voor de guy nou, mij zit er wel een hobby van om elke keer een orennamen te betekenen. Het Gautemer scootje, dat wie voor mij daarvoor de Reuzen, en daarvoor wie dat skip van de Venema's, en daarvoor wie Jonker. En nou, sommige skippen hebben wel 6 namen aan. Ik moet elke keer even checken van nou, welke naam is er nou, hè? Ja. Kun je dat nog wel een beetje bijhouden inderdaad. Maar de website van de Night Info weet het niet zieke kennen. Maar... Ja, die houdt het al je keurig bij. Hè? En je hebt als commentator natuurlijk al die informatie even sammelen, zodat je dat ik ben vertellen kan aan de meesten die je nou joggen en harkje. Die eigen jaren in de IFKS, hoe wie die? Ja, super. Ik heb dus op 3 skippen vatten. Eureka. Eerst toen de Zwannenblom. Toen ben ik stoppen en toen ben ik vregen om de Engeline Smeltenkop mee te doen. Eerst als tacticus bij mijn broer, Katrines. En later zelf als skipper. Ja, dat team, en dat hij in de Leeuwarden Krant lezen kan. Maar het verhaal Annette van der Meulen van de Moon, fantastisch verhaal. Dat team is natuurlijk al heel lang stabiel, vanaf 2000 te Varenzijl. En dat is natuurlijk, dat het team zit nu op een sterk jerk. En ik maak op een sterk jerk in mei voor de strondrace. En ik ben ook nog een beetje gedogen bemanningslid, sinds ik altijd voor de gein. Dat team is al heel lang stabiel. Dus het is fantastisch om daarmee zielen te maaien. Ja, en is er dus een mooie boon mooi. Maar die boon voor het mooi dat zielen, dat heeft ook net al in te pakken. Dat heeft ik helemaal oerjoen in ben, hè? Want die zie ik alle 3 mooi in de IFKS. Ja, dat is wel leuk. Ik ben het wat dus een trekje stoppen. Eigenlijk omdat ik woe met mijn benen op vakantie woe, met mijn eigen scootje. Om dat zielen mee te krijgen. En ze varen alle 3 naar mij. Bij de famkes mij de opstekker in de Litsa aansten. En Jitse vat mij met Bas Krom op de verwisseling. Ja. Dus dat is wel echt heel erg leuk, ja. Fantastisch. Nou, we zullen zien hoe ze dadelijk dwaan zullen ik mooi de opstekker. Want het commentaar komt van die en er is nog genoeg verhaal die we dadelijk misschien ik wil jaren. Om de commentaar aan gang is. Heel soort willen straks. Het commentaar komt dus van Reense Pieter Herma en Johan van der Meulen in de Litsa A die het dadelijks van start gaat. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi.
Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Nou, goedemiddag allemaal. Daar zijn we dan op de Lemmer van de Lietse A-klasse. Het is alweer de ene na laatste wedstrijd van dit kampioenschap. En
naast u zit Renze Pieter Herma. Ik viel wat wedstrijdspanning over Renze. Ja, de lemmer, dat is altijd verschrikkelijk zenuwachtig. Wat ik zo krijg al zei, je kiest het je eigenlijk Joert alleen maar verliezen. En zeker in de Lietse A hebben eigenlijk de kandidaten van het kampioenschap alle keer dikke punten onder de broek. Dus alle punten die ze hier verdienen, die krijgen ze ongeveer. Of ze moeten echt tolfde worden. Maar het is een hele spannende dag, Joert. Ja, want ze staan heel dicht bij elkaar, hè? De eerste in het klassement. Juster heeft Henk Frankenaar natuurlijk een hele goede dag maken. Die zit bovenaan in het klassement. Want we gaan door de aftrekken wedstrijd bij mij het minste resultaat uitlopen. Dus Henk Frankenaar die zit bovenaan. En vlak daarachteraan Diana Visser met het Gautam Scootje en Jelle Talsma uit de Zwanneblom. Dus Joert spant het erom in de Lietse A-klasse hier in de baai van Lemmer. En we hebben een op-en-delbaan, Joert. Ja, de op-en-delbaan die leidt er op zich nou heel mooi in. Het is Westwien, dus die komt rucht van de Mar. We hebben op zich nog net hele grote golven. Ja, je moet er dan starten midden op een baai. Ja, we zorgen merk even de op-en-delbaan. We starten dus inderdaad in de Wien op richting de sluis van Lemmer, haast ook zeggen. De boei nummer 1 en daaronder hebben we de spreader. Een licht stukje hele Wien. En dan naar beneden, naar het publiek daar. Want dat is iemand machtig aanwezig. En dan kunnen we kiezen in de gate. Ja, en wat je wel mooi zorgen hebt, want de ton 1 en 2 in werkelijkheid lezen die volle naar links. En daar rechts boppers juist wat een inham. En daar zit het gemaal, het woudergemaal. En daar rechts van zit ik nog een inlaat. En dat heeft altijd wel bepaalde effecten op dit wedstrijdwetter. Ik neem aan dat ze net sparen, want het is ook heel droog waar is. Dus ik denk dat om wetenschap het wetter wel binnen had. Ja. Maar er zit ook wat ondieptes. En aan de overkant van het wetter, aan de onderkant, daar zie je dus de Noordoostpolen. En daar zit een dik. En die dik wil soms nog wel eens zwaar voor een zogenaamde loekwal. Johan, wat is nou een loekwal? Ja, dat is vooral aan de linkerkant. Dan door de effecten van de wal en van alle objecten op het land, dan draait de Wien een beetje. En als je bij mij net helemaal aan de dik tassileren, dat is eigenlijk wel een beetje jammer misschien. Maar goed, de vaargeul zit ertussen. Maar als je richting die Noordoostpolder zielen en met bepaalde windrichting, vooral als je de Siepels wat roekt op Noordoostpolder, dan is de Wien wat zuidwestelijker. En die barige boer zit erachter. Hè? Als die rookste, dan is het echt... ja, dan kist die kant wel een keer. Dat is even trobbieden dan, maar... Precies. Ja. Maar goed, hij is wat westelijker, Jood. Dus ik denk dat we de les van hebben gehoord, van die geur in ieder geval. Nou, en het spannende is wel de Wien. Als we even op de Wien-verwachtingen jongen hebben, die zo wat draaien kunnen naar het noorden. Een beetje noordelijker worden. Dus dat houdt er dan in dat hij wat krimpt. En hij kan een beetje meer worden, ietsje meer. Dus dat kan in het wedstrijdveld wel zwaar van toch wel tactische beslissingen. Dat je zegt, nou, ik wil toch die kant hebben, want ik verwacht dat hij no draait. Ja, want hoe werkt dat, Renze? Wanneer maak je zo'n besluit of is het een gok? Hoe gaat het zo? Nou ja, het is degene die wint zal zeggen, ik heb net gokt, ik wist het. Dat gaan wij ook wel eens zeggen. Precies. We nemen geen naam. Nee, maar goed. We kennen hem allemaal wel. We kennen hem allemaal wel. Hij zielt nou ik net maar op een sterke erger. Nee. Ja, die had altijd gelijk natuurlijk als hij woont het. Maar, dus wat er dan gebeurt eigenlijk, het is wat ingewikkeld, maar als de Wien nou een beetje naar krimpt, dus maar het in een klok indraait, dan moet je eigenlijk naar de rechterkant van de Mar. En we krijgen het 4 minuten schat voor. Ja, 4 minuten. Hij is hem te pakken, Jan. Ik heb maar wat klokje. Dus als de Wien wellicht draait naar maar de klok mij, maar ik zei het verkeerd. Dan wat rommelt, dan mag het eigenlijk aan de rechterkant wezen en dan heeft een hele gunstige slag naar de boppertonnen. Maar als je dat te let binnen, ja, je zit aan de overkant van de Mar, dan kun je wel verschrikkelijk wat verliezen. Dus ja, je moet eigenlijk precies weten wanneer de Wien draait. Nou ja, dat is heel ingewikkeld. Maar Safia ben we nog net, want ze zitten ook nog al niet op een startlinie. Ze zullen hele Wien heen. Het is nog 4 een hele minuut. Nog iets minder dan 4 een hele minuut. En dan zullen ze starten. En we zullen hier ondertussen even de track and trace. We zien de tijd wat leren die wil denk ik wat bij het stadskip wijzen. Er helemaal bovenin zit wat Lietse Famke. Nou, was vaak just.
is dat er verschillende tactieken binnen. Je zorgt dus nu 4 minuten voor de start. Aan de boppenkant van de monitor, de naaie dij, dat iets wat leren, die zitten daar in de buurt van het startskip. Het is nog 4 minuten, dus ik kies in principe, die startlijn is vaak ongeveer 2 minuten lang. Overal een minuut, 2 minuten lang. Dus je kunt ook nog kiezen, eigenlijk alle kanten van de startlijn te bezielen. En je ziet een heel lang skip eigenlijk vanuit de Noordoostpolen komen, hoe stuurboord. En die skippen die willen vaak nog eens even uitstellen. Die willen even, dan heb je nog een keus, want je moet nog een keer hoe staan op bakboord. En dan kun je dus een plakje zieken. Als iemand op bakboord lezen, of bij de bovenkant, bij het startskip, ja, dan moet je op een gegeven moment naar de lijn staan. Dan kun je net meer, heeft volle minder keuze eigenlijk nog. Ja, maar dit treintje wat we hier zorgen, je Sander meter voor de luchtgediende smeltenkop, die zit iets verder naar voren, maar de luchtgediende smeltenkop die draait er nooit. Die gaat wat omhoog en die zult daar straks draaien. En dit komt dan naar een op bakbeton. Ja, in de vierde is dat pas de naaie dij, maar dat zien we nog helemaal net. Ja, dat is een krek in het hoekje, de broekophaler zit daarvoor. Dus net volgens mij heeft de luchtgediende die heeft daar mooi de vrije ruimte om hun plakje op een lijn te zieken. En de broekophaler lijkt nou al te klapperen met een vak en het is nog... Ja, eigenlijk is het nog 12 een hele minuut. Dus ja, ze zijn heel vier voor. Heel betiet is dat nog. Nou, ik zag hem, we zien daarvoor op het trek en trace dat het Gautam scootje ik al hetzelfde dien had wat de luchtgediende nou doet. En die zit op een lijn op bakboord. Ze zitten nog wel een aardig eind van de lijn nou. Ja. Maar het is nog 12 hele minuten volgens mij. Dat klopt, 12 minuten, 15 seconden. Ja. En nou is juist inderdaad de broekophaler die leidt er al clear eigenlijk hier op een lijn. Maar als er nou in onderdraait, dat groene scootje wat we hier links in beeld zien, als dat hem eronder draait, kan die dus dan kunnen ze zo over de lijn heen drukken. Dus als je daar heel betiet leest, dan ben je wel een beetje afhankelijk van orenmeesken. Je ziet dat indraaien heel mooi. Hè? Ja. Dat we zijn kijk de Gautam, maar dat even verkeerd, maar die draaide de krek onder die skippen. Dus die leidt nou, het wordt even zo'n oostdag, maar die zal nou de bak wat slag te pakken hebben. En hier is het dan al die skippen mooi te wachten bij het startskip. De verhoort ik wat in die stad, hè, hier bij de week. We zijn nu in Lemmer. Het went toch wat meer, dat klinkt wat vreemd, maar dat is wel zo. Het wordt zeker in de Lietse aan nou echt wel bij scherp starten. Joost Terpstra draait je onder de Diana Visser, het scootje van Gautam. Ik zoek een beetje gong zet ook Joost hier, maar ja, ik net onbeperkt, want daarvoor leidt de luchtgediende smeltenkop. En die gaat voorrang en die zal het gat dicht houden. Ja, we hebben nog een dikke minuut. De minuut is in je seconde. En je moet onthouden dat zo'n oestag van zo'n scootje, dat wordt met deze wind toch wel minimaal 30 seconden. Dus als je nog een oestag wil van de start, dat is nog een minuut nou, dan moet je toch echt uiterlijk 44 seconden van tevoren, moet je toch je positie wel pakt hebben. Dat zie je eigenlijk nou ook wel elke keer. Leidt nou ongeveer op bakboord richting die lijn. En het verdeelt zich wel heel aardig over de lijn, moet ik zeggen. Ja, we zeggen krijg dat het iets van toch wat rem. Je maakt. Je zit je heel mooi op de track and trace. Ik denk net dat hij helemaal actueel is trouwens, maar dat. Ja. Hier zien we de opstekker. Die hier op bakboord wat leger zit. Het lijkt wat op de tweede lijn te zitten. Ze hebben nu nog 24 seconden. Dus eigenlijk moet je nou dichter bij de lijn zitten om goed te starten. De boppen zul je de doeken van Martena en daarboven de Lucienne Waardster. En die lezen dan echt op de lijn, schat ik zo in. Ja, je keert mooi zien. En dan hebben die oren hebben toch aasten behoorlijk lest van de vuile wien. Als dat startskot op 4 seconden klinkt. En dan ben je eigenlijk gewoon te let bij de lijn. Nou, daar is het voor. De jaren gittoeter, een beetje schoten, dus dat betekent dat er een schone lijn is. En dan gaan we die onderste skippen, die zielen richting de vaargeul. En de vaargeul is markeerd als het einde van het wedstrijdwater. Dus Jelle Talsma en het Abbegeester scootje hier vlakbij elkaar, die zullen straks ruimte voor de walvregen maken van de luchtgediende smeltenkop. Maar dit is een mooie stad. Zoals Jelle hier, die heeft helemaal de pin opzocht. Ja. Het voordeel is, als je die pin opziet, dat je zeker weet dat je op de lijn staat. Hè. Ze krijgen zeggen een onderskip wat in de midden zit. En in de midden is het toch een beetje moeilijk zien. Waar leidt die lijn nou precies? En vanuit zo'n drone is het lekker makkelijk. Maar vanuit water is het best ingewikkeld. Maar bij het startskip en bij de pin weet je in ieder geval zeker waar de lijn zit. En dan ben je in ieder geval... Dat is de veilige keuze, hè? Ja, dat is een veilige keuze. En ja, de wieromte. Alleen het Abbegeerse scootje kwam daar toch wat achter Jelle te lanen. En die krijgt daar toch vuile wien. En je ziet dat Jerk wel goed, die zak het dan toch voort. Dus dat lijkt het toch wat minder. Dus dat komt wel precies.
Ja, en toch zie ik het Lietse Famke en de broekophouder, die ben ik beide best wel mooi fout. Het lijkt alsof het een beetje, de lijn er een beetje stuur wordt inlijn. Dat betekent dat hij net helemaal heks op de wienlijn racen. Ja, dat is een moeilijk te zeggen. Ja, het kan ik wijzen dat de Lietse Famke in de midden start is en dan krijg wat verder van de lijn al is, omdat je dat dus ingewikkeld inschatten kan. Maar het kan wijzen dat die wind toch nog wel net rond is, maar juist een beetje krompen is. Je ziet inderdaad wel dat ze nou naar de dikte varen. Dus het zou best wel kunnen dat er nog een tweede west had naar richting de linkerkant, richting de Noordoostpolder in deze start. Ja, en bovendien bij het startskip zien we al dat de eerste skipper nu start komt binnen. We zeggen de welvaart en de hoop op zegen. Hier links onder in beeld. Die maakt ze de slag richting het gemaal. Terwijl de rest van alle skippen trossielen onder Vaargul. De Vaargul van Lemmen uit Iselmar. Dat is aan de kant van de polder. Ja. Nou is het straks even de vraag of de Zwanneblom, of die dan rucht op Roemte van de Wal vregent, of dat hij er in één keer van Delk in, dan is het helemaal klaar vanzelf. Maar die neemt nog toch een beetje de leiding. De iets wat leren hier is ik al hoe start komen. Maar die zit ik ook bovenin meer bij het startskip. Zeg ik. Dus die zie ik nou de slag de andere kant uit. En dat betekent dat die skippen, dat die straks op bakboord en beton aankomen. En dat is hoe ik bakboord ronde. Dat houdt in dat deze skippen die op bakboord en beton aankomen net meer een klapje hoeven te maken. Die hoeven net meer oestag. Ja, dat Talsma, de Zwanneblom, is inmiddels oestag komen. En die kan voor alles stijl, die hebben geen ruimte nodig. Dus dat ligt bij dat hij er heel goed bij zit, Jord. Ja, dus die slag aan de linkerkant bij de pin van de starter liep het goed te wijzen. Een slag naar de wal. En dan zou stuurboord de slag door de midden. Maar, dat wist Johan, in het midden van Lemmers erbij is het altijd een beetje onwis. Ja, dat is wel een groot risico. Je kan er een heel stuk mee winnen, maar ik kan een heel stuk mee verliezen. We hebben het bij zijn eerste kampioenschap gehad, dus die is toen nog op een Zwanneblom race. Maar toen dienen wij een slag waarvan we dachten, nou het is alles of niets. En we stieren vierde in het klassement. Zo, hier zien we trouwens een bakboord-stuurboord situatie. De vriendschap die zielde een bakboord en de Nutgerdine Smeltkop stuurboord. En daar gaat het iets op leren, die zielde achter. Die mag nog deel is er wel gaan trouwens. Komen. Dit is nog spannend. Ja. Pas op, komt het goed. Ja. Nou mag het wel loeven. Dat is de avontuur volgens mij. Ja, avontuur. Die mag nou oploeven, die komt eerst deel en toe wel loeven. Dus ja, dat is wel... Het is heel ingewikkeld. En er draait nog een achter. Ja, dat is de Naaidij. Maar die zit wat verder daarachter. Dus die had er geen les van. Die kan gewoon trossielen. Maar je show je de reddertonsje, dat reddertonsje achter dit scootje, dat is de... Achter de Naaidij. Daar mag je eigenlijk net hoe heen komen. Dat is de afbakening, denk ik, van het wedstrijdwetter. Ja, dat klopt. En dat telt als obstakel. Dus via dat maai je net en dan kun je dus ruimte voor de wal vregen om hoe start te maaien. En dat gebeurt je, maar die ruimte voor de wal heb je maar eventjes. Dus je hebt een rug om hoe start. Maar daarna, als je een stuurboord lezen en een bakboordskip komt er gewoon, kan het wijzen dat je voor het weg hoe start moet. Dus ruimte van de wal klinkt heel leuk, maar je hebt er maar heel kwart er eigenlijk baat bij. Ja, en die ruimte van de wal, die moet je vregen en dan met de oren meedraaien. Maar dan is net nog even lekker lang trossielen, dan mast voor het woensdag. Dus het is net de bedoeling dat is de voordeel uithelst. En dat zeggen we hier gewoon gebeuren. Ja, en werd Jelle Talsma nou volgens mij toch echt mooi op kop leidt. En geen les die van die oorskip. Dan zitten ze er toch al bij de wal. Maar dat is natuurlijk in die relatief snelle baan hier in de baai van Lemmer. Is dat eigenlijk altijd wel een beetje aan de hand. Hè? Lange lijn, de hele breedte van de hele breedte van de baai. Maar net door druwen natuurlijk. Maar dan kom je heel gauw bij de dik. Terwijl bij de Vaargul. En dan zul je dat ze ruimte van de wal vregen maken. En dan heb je rucht op. Maar ze gaan al je keurig mee. En ze zien al je stuurboord richting de tonnen. Maar je ziet daar een hele grote kloft dicht bij elkaar zitten. Hè? De Lietse en de Waardse zit daar. De avontuur zit daar. De Naaidij, Lutger die in de Smelten komt. De vriendschap. Hele kloft die eigenlijk rucht achter de Zwanneblom vat. En dat komt aan al je stuurboord bij die bovenste tonnen. We hebben eigenlijk misschien wel het Lietse Famke, wat nou een hele mooie slag liep te maken door de midden van de baai. En hij liep het eigenlijk wel wat heugen te varen dan de rest. Dus misschien komt hij dan op bakboord weer bij de bovenste ton uit, dat zien we aanstemmen Sjen. In die hele kloft die daar op stuurboord komt. En zeker dat eerste kruisraak, willen het bij die bovenste ton, dan willen ze goed druk wezen. Ja, want hier zien we ze nog mooi in hun stuurboordslag. Nou, ze hebben nog geen les van geen ingen. Nou ben ik benieuwd hoe die skippen die bij vlak petit bij het startskip dat die oestag komt binnen. Dat is dat clubje wat richting het gemaal, richting het Woudengemaal ziet. Als die nog wat
de koprenners het nog wat lastig laten kennen. Ja, maar die hoeken op de markt liet je toch echt wel te verschillen. Ja, de hoeken bij hoe heug je onder wien zielen Ja, hoe kennen. scherp je naar de windtas zielen kennen. Die liet je toch wel wisselvallig te wijzen. Dat kunnen we eigenlijk op de trekker trace als het beste zien. Maar we zullen je de Zwanneblom, die gaat absoluut zeker als eerste om de ton, op de bovenwindse boei. En die heeft helemaal geen last van geen ingen. Dus het is een goed zien. Toen zie je dat onder dik. Goed staat er bij de pin en als eerste op de ton. En dit is wel interessant voor het klassement. Daar hebben we stiekem al een beetje in de zin, want de Zwanneblom staat op dit moment op een derde plakje. En ja, dat is toch even een oorsprong wat we verleden hier van ze zien. Maar goed, we gaan nog twee dagen hier in Lemmer. Dus daar ben ik goed voor. Dit gaat ze heel goed hier. Maar ze hebben voor het wel een mooi godsloon in het eerste kruisrek. Ja, dus krijgen we het Lietse Famke en die had inderdaad een hele mooie terslag erop midden maken. Dus Sander Meter die zal er echt voor jij de vriendschap. Maar ik ben heel benieuwd hoe het komt dat Lietse Famke die mat nog een slagje op bakboord meidje. En hij zijn vader bij al die skippen, die zullen wel eens heel mooi ik bij die eerste tongen komen kennen. En al die skippen die nou bij het gemaal wij komen, die liet je het eigenlijk wel een beetje oerzield te hebben. Dus die hebben dan eigenlijk te volle meters maken die kant op. En is het in Lemmer, als je dus kiezen voor twee hele lange slagen, hoe stuurboord naar het gemaal en hoe bakboord naar het bovenste ton, is dat je kent het mooi zien, die skippen daar bij het gemaal wij, ja, die hebben hele lange hoeken. Dus dat is altijd heel ingewikkeld inschatten wanneer jou die tonnen je rugs in beeld onzielen kennen. Ja, en dan zullen we dan de avontuur van Joost Terpstra, die gaat er nog wel krek van het Lietse Famkedel. Maar Gautum, politie en de Waard, die sturen al Del, dus die gaan er achter Del. Dat is helemaal net zo'n rare slag dat er door de midden. Nee. Je ziet Nick wat heuger bij de start, maar de wind wel heel goed voor het zeggen we krek. Maar gong, hier een mooie de gong erin. Geziel op thuiswetter. Ik neem aan dat ze hier wel eens wat trainen. Daar komt het Abbegeerse scootje trouwens aan. Uw bakboord, Litie en de Watse, gaat daar nog maar kwalijk hoe stuurboord verdel. Ja, het lijkt dat het wel kan. Het lijkt dat het wel kan. En als ze de boven draaien, in ieder geval net van de kant draaien, maar de boven draaien, dan... Dan jou ze vervolgens de Abbegeerse scootje naar Vuilenwien. Abbegeerse scootje, just nou echt weer een beetje oploeven. Dus die houden waarschijnlijk dan echt wel een beetje del. Ja, dat is het speeltje dat is natuurlijk. een speeltje. En dan ga je eigenlijk een beetje te leegvaren. Dan hoop je dat je de oren hoe start dwingen, dat is net slagen. En de Litie de Watse die kniept nog wat omhoog, dat zie je hier ook mooi. En jou en mij de Abbegeerses daar achter die rubberboord. Vuilenwien, je ziet die fok daar echt wat klapper in daarvoorop. Dus die krijgen echt net echt lekker mee onder wien. En daarmee kun je ook wel lekker narien. Ja, en toch zo'n oestag kost ik gong. Nou pas krijgt Litie in de Watse dezelfde snelheid als het Abbegeerse scootje, dus die zullen er nou omheen. Door deze positie, en als het hier wat drukker is, denk ik gaan slot dat het Litie en de Watse dat hij het wel lastig krijgt beneden. Tenminste, ze kunnen net meer een vrije keuze maken, of de linkerton of de rechterton. Maar misschien vinden ze nog een gatje achter het Gautum en Scootje, dat ze toch naar de andere kant beginnen. Hier zie je de hoop op zegen, het Klaverke. Die had die ook een mooie wedstrijd. Die zielt Deun achter die tweede groep, hè, dat peloton aan. Op kop leidt de hele Talsma, er zit een hele peloton achter. En hier komt de tijd van het leren aan. Het Famkes is bij de ton. En links in beeld zie je de Ik kan het net helemaal goed zien, maar de Friesland komt er ons. Zou die hem helje of had hij een opzitter nog? Nou, zo, die valt al. Nee, die valt al. Die valt al. Zij waren net om, zij maakt zijn gijp. Dus dat is wel echt een grote foute inschatting. Nou, dit keer ik ook komen, hè. Dan kom je daar op bakboord doen en dan komen daar stewardskippen verdel, jou je vuile wien. En dan kun je wel wachten tot je bij die bovenste ton komt. Maar als je daar iemand binnen en je kent hem met helje, ja, dan kun je helemaal niks meer. Dus wat ze nou doen is helemaal voortgrijpen, op naar je aanstaan, oersteward rennen, op naar een gatje. Maar dit is juist heel mooi. Ja, dit kost ze wel 5, misschien wel 6 plakken. Dus dit is echt dramatisch voor de Friesland, om echt je verlies nemen te maken. Ja, als je gang, ja, dat is een hele harde keuze, maar misschien wel een veilige keuze in dit geval. Het is heel jammer, want ze lijnen er goed bij de start.
we zullen ze in vader wie ze rek de loerte erin. En dan is het toch zaak om ook wel uit te dekken, want de inhaalwedstrijd in Ignebregen, ja, we weten het nog, wat Diana Visser deed, die zulde om alles heen maar gong, door vrije wien ook in het roemerak te zieken. Dus dat loont absoluut om ik in het vaderwiese rak scherp te zielen. En het is, elke rak is een wedstrijd. En nu zullen we hier de naaie dij naast het Lietse baan. En met de naaie dij staat op een 4e plak. En die zielt nog toch aardig achterom. Ja, dan worden dat toch kostbare punten. We zijn dan net bij de finish natuurlijk. Maar, ja. Die moet nou wel aan de bak. Want voor het klassement zoeken we toch een beetje naar de top 6. En dat is Henk Franken, Abagese Scootje, Diana Visser van het Gautemer Scootje, Jelle Talsma. Maar daarachter zit Harm van der Weijden van de Nijendij, 4e plak in het klassement. Herke Bosma van de Lietse Famke op 5e plak en Joost Terpstra van de Avontuur op de 6e plak. Die 6 kan eigenlijk alleen op het podium komen, miljoen. Maar dan moet ze Joert dus net achter een ervaring in. Maar je zorgt hier de Nijendij helemaal naar het stuurboord, helemaal naar de rechterkant van het wedstrijd gaan. Maar ze dan wel even de piek een beetje zakje laten. Ja, en de hals gaat pas mooi. Misschien je het dan een klein verder. Ja, ze luisteren in mij, denk ik. Ja. Hier komen de dobbelstjentjes aan. De opstekker van studentenvereniging Mede uit Grijns. Die beziek je de ontsluiting te houden in het Vaderwindse rak. Die giep je. En de Fokker Lutherlien, Vadergijp, heel goed. Ja, dat is goed. Ja. Dat gaat steeds beter. Dat heeft ze goed uit lijnrace. En daar komt de Frieslanddag. Die had even voetgijpt omdat ze het net onder hadden. Nou ja, dat is dan zo. Soms win je, soms verlies je. Ze staan ook al klein met de loter. Dus het is nou een... daar is de inhaalrace van begonnen. Voor deze mensen. Nou varen we zo maar de hele club richting het strand. En daar heb je dus nou de gate. Nou, ze zie je het wel. Ze nemen het beter wel mee, zo. Ja, het is een mooi breed bij. Net een van zich ouddekken litten. Ik heb natuurlijk 2 dingen aan vrije windziekje. Of degene die het vio leidt ouddekken. Ja. En dan is de vraag welke van de 2 ton doch je. En ik weet niet of je iemand op een sprut zijn, maar je hebt bij zijn gate kun je dus de linker of de rechterton pakken. En dan is het zo dat stel dat de wien overal egaal gelijk is en die ton is een haakje in de wien, dan is het tactisch bezoen het beste om de linkerkant te kiezen met Jelle Talsma nou doet. En waarom is dat zo? Dat is eigenlijk omdat je dan de eerste slag die je hebt, dat is je als een sjen, dan gaat Jelle Talsma vat uw stuurboord. Dat is de slag eigenlijk dat je geen voorrang hebt, maar je komt ook niet in het sjen, want iedereen op bakboord zit aan de overkant van de mar. Dus je hebt nou, de slag waar je dus geen voorrang hebt, kom je niet in het sjen. Dus je hebt in dat kruisrak altijd 1 bakboordslag extra. Ja. Ten opzichte van de meesten die de rechterton maken. Dus tactisch bezoen heb je de linkerton toch een lietsvoordeel. Is het worst als de wind draait, dan is het een heel hoog spultje. Maar in principe, als je verdedigen wil en je denkt de wind is egal hetzelfde, dan kun je het beste die linkerton pakken. Nou, en dat zeggen we Jelle Dwaan. Hij lijkt behoorlijk op kop. Ik voel net dat hij de prijs won had van de mooiste onderhelling van de Bredewindse ton, maar maakt het al je niet uit. En dan komt het clubje eraan, hè? Dan zijn we... Ja, de nummer 2, dat zit denk ik de vriendschap. Die pakt de rechterton, die denkt, ja, Jelle naar links, ik naar rechts. En de Lietse Famke gaat naar links. Ze gaat de Tuggelik, nou net helemaal, maar ze gaan... we zullen Sander Meter eromheen gaan en dan zal de orenton met Lietse Famke omheen gaan.
Alexander. En we hadden het van de morgen al, hè. Die broei is een beetje magnetisch, die lukt. Dus je gaat in alle greep, dat gaat vaak op de gauw naar de broei. En zeker met die scootjes die toch wat lager skippen, die echt een speciale manier van draaien en versielen. Dan zien we toch dat Alexander meter daar wat onder de tonnen zakken. Dan maakt het dat in dit moment nog net zoveel uit. Ja, het lietse famke die is om een bakbeton, die zien we daar en daarachter de avontuur. Die kiest ik van de bakbeton. Maar die lietse famke heeft echt wel een goede voor de windsrak aan. Ja. Zullen ze mooi, er zit een heel eind tussen. We zijn kijk, de gebroeders van de vaart, een onderlinge familiestrijd. Altijd leuk om de Rick van de Lemmer, Bouke van de Vaart, maar de Lietse band die dat. En Jochem bij het kanonsje, het Lietse skipket, een van de Lietse skipkes. Het Abergisse scootje, wat natuurlijk op nummer 1 in het klassement staat, dat zit je toch nog echt een beetje... Ja, die zit daar wat, maar hard op zich boord aan boord. Bij het klaverken, maar daar zit nog hier boven. Je ziet het even beter. Als de lucht die in de smeltenkap is, ze met daar aan de boordkant blijven. Dus nu is de vraag, kun je hem zo scherp aansnijden dat je krijgt achter... Nee, het is trouwens Lietse en de Was. We zijn de Abbe. Het is Lietse en de Was die zitten. Dit is de rugteton. Hier zie je dus inderdaad drijskippen. Nou, dat lossen ze wel heel netjes op. Hè. Ze kan tegelijk niet doen. Je ziet nu ook de rugs. Al je achter elkaar. De tonronden. Dus ze zie je net het protest op. Alhoewel, de achterste dat is... Ja, dat zal dan... Dat zal dan de luchtgediende wezen. Die valt nou toch onder. Ja. Dat Brunnerskoetje. En dan heet het toch... Ja, dit is natuurlijk heel verschrikkelijk. Hier wil je net zitten. Hier zit klem achter dat scootje. Daar aan de rechterkant van het beeld zie je dat heel mooi. En je kan ook die kant op. En je moet wachten tot het nog voor het verhaal. Nou, hier is dat Sofia. Ja. En een strafrondje voor de 12 famkes. Die had net genoeg merkteken rondgeven, waarschijnlijk. Of die mochten net tussen, bedoel ik, vermoed ik. Bij de tijdsleren ze had wel dingen. Ik weet net helemaal hoe het hier, maar in ieder geval een strafrondje voor de 12 famkes Pieter Jansma. Ja, het is natuurlijk heel aantrekkelijk. Hè? Je joggt dan het skip, die tonronden voor je. En je denkt, hé, dat doen ze eigenlijk net zo geweldig. Daar komt een gatsje. En ja, zeker zo'n liedskip als de 12 famkes, denk je, ik prik hem ertussen. Ja, en dan kan je dat toch net. En dan kan dat toch net. Nee. Nou, die neiging, die snap ik wel. Want je bent gretig, je wil naar voren. Je denkt, ik ken het wel. Ja, de zus die ook duidelijk op track en trace dat daarmee de tijdslot leren natuurlijk een heel eind verspillen had. Dus die zal dan ook wel denken, ik hou de protest, want ik ga mijn onderhaling heb ik helemaal verspillen. Ja, je zus natuurlijk Zwanneblom die verdedigt, die pakt die hele lange stuurboordslag helemaal uit het gemaal. En dan ook bakboord in één keer naar die bovenste tonnen. Dat zegt in de B van de Monek. En dat zegt ik, de jonge Jan, maar haast hetzelfde zielteken. Die doet hetzelfde rugterslag, helemaal uit het gemaal, op bakboord naar de ton. En de zus dan wel eens meestal de kant op kiezen. Dus de vriendschap van Sander Meter, die kiest voor de hele kant. Die gaat helemaal naar de Vageul, helemaal naar de Noordoostpolder. En we zien hoe ze aanstaan waar de bovenste ton uitkomen. Maar ja, dat weer natuurlijk bij de start onderslag. Hè? Dan in de situatie het is oors, dat snap ik wel, maar ik vind het nog wel interessant om te zien hoe die daarbij uitkomen. Die hebben wel helemaal vrije wind, dat heeft natuurlijk de Kopper en de Rielle Talsma ik. Maar die skipper die erachter is, die had toch al wat meer les van elkaar. Die zullen wat Lietse famke terug beeld komen. Die zullen wat langer terug zullen, dus iedereen zult een beetje langer terug om toch die vrije wind te houden in een bakboordslag naar de tonnen. Want het is een mooie hervorming, maar we het krijgen bij de Frieslandsjoen. Als je eronder zak je, dan heb je een heel groot probleem. Nou, de Lietse famke ziet nog wel heel zo terug. Ja. Zo het dan misschien wezen. Ja, je ziet het heel mooi. Jelle Talsma, die ziet heel scherp. Die denkt, ik ga hem net zielen. Ik ga gewoon desnoods maak nog een extra klapje bij die bovenste ton. Want zoals het nou lijkt op deze beelden, helpt Jelle Talsma de ton net. Maar goed, die wien
kind midden op een maar krijgen wij oorswijzen dan bij het gemaal. Dat zeggen we van hem gewoon, hè? Ja. Dan hoe zullen ze hem toch? Dus we zullen zien hoe aanst of Jelle Talsma nog een extra klapkemaatje maakt. Dan het Lietse Famke gelijk. En als Jelle Talsma aanst toch nog een mooie win krijgt, dan net Jelle Talsma gelijk. Ja, en nood het toch zo hele leid. Ik zoek me net het rokkelmaatje uit de Jelle Talsma weer. Er is maar één opdracht, hut en heug. En dan zien we dan wel hoe we eruit komen. Want als Noel naar die boei begint te zien, dan was het helemaal gek. Hij kan dat prima oplossen omdat hij toch wat een voorsprongje had. Dan maakt hij toch wat meer achterlees en wat meer skip in de buurt binnen. Dan wordt het al een grotere probleem. Maar ik verzeur er nog net echt problemen in voor de Zwanenblom. Maar hij is gelijk, ze met straks misschien nog een klapkemaatje. Nou, hier zorgen we de middenmoot, maar daar links dit is de welvaart volgens mij. Hier rechts het green is koetsje met die twee witte turen, dat zullen het iets wat leren wezen. De Orionus uit Amsterdam. Daar links helemaal in beeld bovenin de Naaie Dij, die toch echt inhalen moet om nog meiden te kind voor het podium. En daarachter zit de opstekker, de twee dubbelciënties in de middenmoot richting de bovenste ton. Ja, en in de vierde show was toch een van die kampioenskandidaten. Het Gouden Berscootje daar in de vierde zit ik nog net echt in de top. Die moet nog even naar de bak. En dicht bij Appegeer, die steen ik dicht bij elkaar in het klassement. Dus zal ik nog wel even met elkaar helemaal lastig meisje. Ja. Ja, je ziet wel dat ze echt fraaie win krijgen. Want Lemsterbaai is toch een beetje trechter. Ik denk dat dit laatste stukje naar de tonnen, dat weet ik nog wel, daar has toch altijd krijgt wat meer wien. Het pakt hem krijgt wat beter op, dus misschien kan er nog even wat heugen zielen. Waar weet had er die gok nam, hè? Van nou, ja. Of hij gokt op die roem in de wien naar het noorden. Alhoewel hij van me ietsjes later komen zoeken met die. Maar hij gaat dus toch, hij had een extra klapje nodig, door stuurboord. Dus hij had een extra oestagmaatje, maar hij weet in ieder geval zeker dat er net een meter te volle zielt. Maar goed, het Lietse Famke hetzelfde verhaal. Het Lietse Famke hetzelfde verhaal. Het wel helemaal trof had, maar ik kan hem echt om ons zielen. En daarachter zie je de skip en daarachter die ben nog via de trof had. Zie je hoe die uitkomen. Die liet je trouwens een stuk heuger te varen. Ja, de avontuur daarboven. Dat zit goud op een scootje wezen. Ja, die had hem ook heel mooi. Ja. Die had zijn trekken trace dat ons tegen jongen. Nee. Ik dacht dat dit meer naar achterlijn, maar die doggen nog steeds heel wat mij. Die zullen echt op elkaar zielen. Maar we moeten natuurlijk even zien hoe de vriendschap hier vanuit de wal komt. Die zien we nog net in beeld. Maar die zullen we eerst van de rechterkant onkomen zien vanuit de vaargeul. Ja, en zo Jelle had er 2 extra oestagamaatjes gemaakt. En de vriendschap die wipt hem straks om die tonnen heen. Zo, net op de kop lezen, dat geloof ik net. Maar dat is even een vraag. Nou, ik weet het niet, Johan. Ja, ik ben toch heel benieuwd hoe Sander Meter hier mijn compleet oorslag dan de rest van de vloot, hoe haast uitkomt bij die bovenste ton. Zo, daar komt er in beeld hoe stuurboord, dus hij heeft geen rug op de Zwanenblom, maar hij is toch wel helemaal naar voren zield. Ja, dat is een heel goed pensioen. Voor het Lietse Famke-del. Het lijkt dat hij koers had. Strak achter Jelle Talsma-del, daar kan er geen hele meter tussen. Ja, dan keert het Lietse Famke die keert in dezelfde slag als de vriendschap. Dus die slag naar de wal, naar de Noordoostpolder, naar de Stjonkende Bargen, daar heeft er toch wel een paar meter gepakt. Ja, inderdaad, ja. Nou, we hebben dus Jelle Talsma om in bij de bovenste tonnen. Tweede Sander Meter, vriendschap en de stredde, het Lietse Famke. En dan zullen we waarschijnlijk als vierde dan de avontuur, maar die mat hem nog voor helje. En die mat er dus nou eigenlijk al aardig heen kniepen, sorry. En misschien hebben ze nog een opzitter nodig. Ja, maar dat Gouden Mascootje, die zwaar het natuurlijk voor. Het is net zo dat ze wat de avonturen stag wel, dat het eigenlijk dat ze er geen ruimte hebben. Maar het bloot het toch een mooi skipje, Johan, hè? Ja, dus... Wat hebben we hier een soort Willeman. Ik heb jou ook maar de strondrace, maar dit skipje vat. In 2013 hebben we de
grijze groentjes. Ja. Een heel mooi verhaal. Hè? In de strandrace heb je dus een soort ratingsysteem bij hoeveel meesken je mee aan maaien. En dan maak je dan ballasten. En dan dat skip jij bij sorry inderdaad dat ze hem net heel heeft. Maar ik ben benieuwd of ze het opzitten even. Ja. Maar het verhaal heeft automatisch is wel een leuk verhaal. Elwan, ik kan wel even tussendoor. Die strandrace zet dus een heel oor systeem qua rating. En als je wat ouder binnen, dan tel je eigenlijk van minder mee. En dat is eigenlijk heel gevaarlijk. En je zorgt het opzitten, ze hel je het wel. Dat is heel kom er keurig. binnen, heel netjes. Dus het avontuur gaat nog correct voor het goud om een scootje bij de bovenste onderdeel. Maar ze hebben geen gang en de goud hem wel, dus die batsen eraan ze mooi winnen. Maar goed, die strandrace dus dat hebben we in de grijze groentjes, want het wie een meisje van die winst ouder dan 60 en dan tellen ze uit maar mij voor de helft. Nou, dat vonden wij ook heel gemeen. Agen telt en ik mij voor de helft, nou, dat is die telt van oren. Agen Veldboom. Ja, Agen Veldboom, je hebt 30 keer de strandrace hier volgens mij, dus die 24 keer misschien ook een beetje. Dus die telt helemaal uit voor de helft mij. Maar goed, in die rating wel. En ze hier dus uiteindelijk 8 Ja. 60-plussers mij aan boord. Dat is dan een heel goed doel om al van iedereen een sleepplakje te krijgen. Ja, precies. Ja. En die oude meisjes maken het vaak een pisje, dus Nou, wat dat toch? precies die, nou weet ik net. Maar, Nee. ja, maar ze hadden mij die met de Engelina en daarna hebben wij nog Fjouwer hier. Echt de strandrace Fatma en Engelina. Ja, en we hebben in Friesland het statenjacht, maar ze nemen dit het prostatenjacht. Maar ze hadden het mooi, ze hadden van genoten. Het week een overwinning van zichzelf natuurlijk. Hè. Dus op dat gebied zoek ik sinds Herke Bosma door mij met een strandrace. Er kennen wel een paar kandidaten bij. En het skip kent het, hè? En het skip kent het. Ja. Ik Jelle Talsma, maar eigenlijk ik gewoon met mij door met een strandrace met een Zwanneblom. Ja. Zo, je zal ik al Litsie aan de Woord. Een keer de pas, maar die draait er mooi in. Die kan roem voor de welvaartdel. Dus die vind ik mooi aansluiting bij de eerste 5. Zijs. Ja. Dan ben Litsie aan de Woord is Zand. Keurig plakje, Litsie aan de Woosters. Litsie aan de Wooster, wat ik zeggen. Ik zeg zoals Litsie aan de Woord. Daar ga ik even wat commentaar op krijgen, maar het skipje heet de Litsie aan de Woodster. Ja, daarachter zul je nou de broek ophouden, die beziek het ek. Houden een keer en die tonnen on te Ja, zillen. die zakken er ik bot onder. En die helpt hem ik net, denk ik. Nou, die heeft misschien wat vuile wien hier van die oorskoetjes. En die denken misschien hel ik het, maar dit is wel heel erg leeg. Ja, want er zal de hoop op zegen, die zat daar vlak boven draaien. In de 40 komt er iets op leren. Dus hoe lossen ze het op? Dus ze houden wel wat going. Dus ze zullen maar een opzitter bezieken, is kort ik zei. Zomaar naar die vak. Nou geven ze maar een kop in de wien. Ja. Even de boel klappen litten. Gangen horen. Hoop je dat je net een volle golven op de kop krijgt. Nee, en ik vind dat ze dit heel mooi doen. Ja. Want je kent er wat twijfel in het hinderskadel, maar ze doen het heel zeker en resoluut. Knallen ze dat skip omhoog op het juiste moment. En die skippen wegen toch ongeveer 15, 16 ton. Dus dat is een hoop massa en dat is juist dat heel mooi, eenvoudig om die tonnen heen te zien, terwijl ze hem eigenlijk net doorkoerst. Je ziet links zo het klassement, maar dat is net... Nee, dat is de tonronding. Tonronding, ja, dat bedoel ik. De tonronding, maar die is net helemaal bijwerken. Want daarna je dijk gaat toch jeder als het sectie in de plak nou om de bovenste ton. Ik mag goed dat wij hier zitten, dan kunnen wij het ook een beetje in de gaten houden. Nou, daar zullen we de hoop op zegen inderdaad. En dan komt daaronder hoe stuur wordt, maar die maakt nog een klap meidje die toen skippen. Dat ben de opstekker er nooit van maakt. Nee, de rugjes naar de doeken van Martenaar. Ja. Nee, dus dit is misschien de achterlijn die zie ik op elkaar. Dus dit is op zich van Jelte Hoen is dit een mooie moment om start te gaan. Komt precies uit. Hij heeft van geen ene les, want hij maakt nog een keer stag. Als hij zelf klem zet, dan is de pin uit. Dan gaat het heel soepel. Ze maakt nog wel een beetje op komen natuurlijk, maar de horen bij de skip in Friesland liet ze bij komen er ook aan. En je zorgt de doeken van Martenaar, die gaan denk ik Stubert achter Del of die draaien onder de 12 famkes. Ja. Nou, dit is een heel keurig zwut erin. Daar draait het skip op, daar leunt het skip op. Nou,
is het gevaar dat de doeken van matten naar aanst de vuile wien krijgt van de 12 famkes en dat ze de tonnen net onzielen kennen, maar misschien knippen ze hem daar wat achter de el. Nou, ze beginnen al wat te klappen. Fuck, begint al wat te klapperen in het is ding. wel petit genoeg om nou een opzitter te Dan maken. is het nog een hele lange opzitter. Zo, en daarboven wij, Toepelstjentjes. links in beeld, dat de Friesland die komt er maar gong aan. Ja, het grootste tuig van iedereen, volgens mij, dat schip is zich vrij breed, dus die knalt dan eromheen. Vrije wien. De opstekker nou echt, die heeft tot de gang een beetje verlen in die stag naar de bakbodskant, dus letten naar de binnenkant. Ja, en de doeken van matten naar de helft de ton of zo net. Die bezieken nou een opstekker te dwan. Maar ook als je op een gegeven moment echt maar een kop in die wiel is, heb je geen rug meer, hè? Nee, Als hij je- lijkt op zich vrij, maar de gong is er helemaal uit. Dus ik ben echt nog stag van, ik zou haar steenlijk zetten aan trouw, want dit wordt niks. Dit is een beetje twijfel, maar ja, nou. Nou, ze hebben het wel. Dit is hartstikke mooi. Skip ben ik wat kwaad. Er best er wat gauwer omheen, hè? Scheelt wel een meter of draaien, dat ligt in. Ja. Nou, Sander Meter, hij had het best ophellen. De vriendschap, die tweede plakje, dicht achter de Zwanneblom. Zonder bij diezelfde kant op gaan of gaat er met Jelle bij? Wat is wijsheid, Rees, in deze? Ja, ik ben nooit zo van achterover nog ervaren, want dat hek en pekendien, dat is me slecht bevallen. Dus ja, op een gegeven moment is het gewoon de dood en de gladiolen. Huppatee, de kant maar op. Ja, maar tot hoe vier ging je dan? Want hij had hem aardig ophellen naar een tweede plakje. Hij Ja. zit er op zich goed bij de stad. Maar de dood op de gladiolen, dan... het is net een 50-50. Je moet het dan wel even goed afwegen dan. Nee, dat is ik weer. Je moet ik even zien naar het klassement. Hij stiet Sander Meter in het klassement. Dus hij kan ik denken, hey, als ik nou die avonturen en het liedje Famke maar versla, dan kan ik misschien nog een plakje opscouwen. Nou, Jelle gaat in ieder geval wel dezelfde kant op. Die neemt de kant met Gemaal. De tonnen aan de kant van Gemaal neemt hij. Mooi onder helje, onder wien. Alle zeilen aan. Ondertussen zien we hier het zijn baan. Die komt als laatste om tonnen. Dat is dan Jeroen de Hekkensluiter. Zoals de Sjen is Sander dit keer achter Jelle Oornvat, helemaal bovenin bij die Peerse tent. Daar zie je de vriendschap, daar links van de Zwanneblom, die zitten nou beide in het stuurbotsrak. En daar rechts, daar gaat het Lietse Famke de kant op dit keer. Dus ik denk nou, als je maar twaan naar links gaat, dan beziek ik nog een keer de slag naar de Bargen. Ja, en ze ben hier op een thuiswetter. Het straalt ik wel wat zelfvertrouwen uit, wat mij betreft, dat je die kant op gaat. Dus ik ben heel benieuwd hoe lastig gaat zijn twee koprenners nog mee te kennen. Het is wel een hele interessante ontwikkeling, hè? Werke Bosma, die hebben eind 2017 hebben ze dat schip toen gekocht, 2018 het eerste jaar. Nou, we hebben 2 jaar in het zielt vanzelf, maar hij doet al een paar in mei. Verleden jaar ik, leier ik in de kom. Ja, en dat smaakt het net meer natuurlijk. En in de komende bedoelen we mee dat de eerste trein van elke klasse die mij naar de festiviteiten morgen in de kom in Lemmel is. En dat is in een groot feest. En zo zit ze komt erheen met z'n allen. De skipper wordt dan meestal in het water gegooid, maar de bemanning springt er natuurlijk achterom dan. Volgen. Ja, je gaat met koud om eens goed zien, heb ik de ruchter Tom. De Tom die het Werke Bos ik keer staat. Dus dat spruit er mooi wat op, dus dat is mooi om te zien. Die had een mooi heug. Die lijkt hem zelfs nog wat heugen te hebben dan het Lietse Famke daar verderop. Dus misschien dat die wien nou toch een beetje draaien gaat. Ja. Naar de noorden, dat zien we hartstikke Sjen. Ja, en als je dan die wien wat roemert, dan kun je wat heuger in je bakbordslag richting de tonnen. Als het spul op zijn plaklist bloedt, dan is dit misschien net zo'n hele rare keuze. Maar ja, je maakt nog een keer doorstag, dus zit ze maar.
Misschien is het wel korte termijn denken. Maar de winnaar gaat altijd gelijk. Zo is het en voorlopig met Jelle Talsen nog op de plak. Dus morgen even naar de feesttent racen? De feesttent, dat weet ik eigenlijk nog net. Nee. Maar ja, het zou eigenlijk wel even matten, want ik ben wel, ik moet toch die band van mij even feliciteren met wat voor uitslag en ek. Nou ja, en familie van mij lijkt natuurlijk op kampioenskoers. Ja. Sterke Jerke. En dus die wordt ik een heel leuk stukje in de Leeuwarden Kranten. Ja, dat was echt heel leuk. Die zuster, hè, Annette Koopmans, maar het is Annette van der Meul natuurlijk origine. Die jongste zuske zuske, sinds ik, ze is 44 al. Dat al 30 in mei is Alve kampioen geweest. En ja, waarschijnlijk zei ze, weet ze net zeker, maar het is de meeste kampioenschappen in IFK's. En de Bill had ook heel gerust weer beide mij haar vat. En zij is echt een van de meest de stabiele factor in het team. Van vroeger de Engelina en nou de sterke Jerke. Ja, en ik een beetje, ze is nog 44, dat zijn we net oud, maar die altijd al een beetje Annette paste op iedereen. Is iedereen wel veilig at de feesttent weg? Hoe is dat weer? Dat is Annette, hè? Ik denk de oorlog. En dat zie ik in het artikel natuurlijk. Ja, maar gewoon echt stabiliteit. Hè? Dat zul je echt wel zo'n Ja, ik onder het ziel natuurlijk, bedenk je het toch. Maar zo'n kampioenschap is dit, hè? Dan blik maar weg. Als je naar de uitslagen zocht, het is eigenlijk net belangrijk om elke dag te winnen. Maar je moet gewoon tijdens die hele weken stabiel varen. Net grote fouten maken, zie je maar één wedstrijd aanloeken. En het is heel belangrijk dat je gewoon stabiel, dat je team stabiel is, dat je geen gekke dingen doorgaat. En dan is een bemanning wat heel lang stabiel is en zo'n stabiele factor zo net is gewoon echt heel belangrijk. Ja, ik denk dat de rest van de bemanning de super hard worden beleund. Dat kan ik me voorstellen. Nou, we stelt zien van een beetje wat ze doggen. Nou, hier is het mooi zien. De vloot die splitst hem toch wat in twaan. Ja, er zijn een aantal die natuurlijk die kantopgang richting met de Zwarrel gang richting het Gemaal. En als dat dan al even te achter in het treintje leidt, dan in dit geval het vierde skip, de Lutgering de Smeltenkop, die kiest dan voor de Oestdag. Nou, dat is een beetje de onvalslag. Je maakt even een klap extra maatje, maar je gaat vrije wien. En dat jouw liedje aan de Walster in dit geval ook weer perspectieven. Die kunnen even terugzien natuurlijk. Het is voor hen heel aantrekkelijk om vol die slagautomaatje, want die hebben behoorlijk god met de avontuur. Het Lietse Famke die is al bij de Girl West, die is al bij de Oostaggang. Die heeft nog trotsen midden. Die laat je rug zo, dat is de eerste krijg met die 12 witte zeil. Ja. En hier is de Zwanneblom. Die krijgt hoe sterk is weer bij het Gemaal. Hoe bakboord naar die tonnen. Sjen of ze hem nou vol in één keer onzielen kennen. Of dat ze toch weer een tussenslagje wel hadden. Nou, en ik denk dat de vriendschap super wat dichterbij komen is. En dat zoals nou ook wel in het moment van Oostagje. Jelle Talsma, Zwarreblom, die neemt nou het hele wedstrijd weer te mij. En die kiest voor zekerheid, want hij gaat nou, het is nog een heel eind, maar hij gokt er in ieder geval op dat hij roem de tonnen onzielen kan. Want nog zo'n Oestag, dat kinderen we hier net permitteren. En vanuit deze positie zie je dat hij hem nou voor on Ja, het betekent altijd een beetje natuurlijk. Je verlaat je altijd een beetje. Hoe meer gong wat je haalt, hoe minder dat het is. Dus, maar goed, de kerst eigenlijk wel aardig zwitstekken nevens mij. Ja. Daar werd de welvaart leidt net trouwens. Avonturen dat? Oh, de avontuur, sorry. Die, daar is op een gegeven moment is wat ontjipper. Ja. En richting het Gemaal op een gegeven moment werd het weer wat jipper. Maar goed, degene die hier altijd zielt en altijd traint, die weten altijd precies waar het jip en onjip is. En dat kan wel in zo'n wedstrijd als dit. Krijg dan het verschil, maatje. Het Lietse Famke hier is stuurboord, het witte zeil. En die gaat ook naar de bovenste tonta. En hoe bakboord het zo nou net. De Zwanneblom en de Vriendschap. Ik denk dat het Lietse Famke best wel heel aardige slag maken had die kant uit. Die komt nog heel dichtbij, die twee.
Nu bij de eerste 2. Misschien denkt hij wel, ik doe in het god. Tussen Jelle en Sander. Dus zo die Sander in één keer naar het 2e plakje zitten. Het leek het toch echt wel dat Zwanneman nou wel in één keer gewoon zielig in. Ja, en nu Bakbo, dus die houdt zijn eerste plak. Daar komt het Lidse Famke net om. Maar ze komen denk ik wel heel dicht bij de vriendschap. Het werd nog even een mooie, interessante situatie. Ja, zo je zal hem ook komen met Lidse Famke. Ja. Die diept is natuurlijk moeilijk in te schatten. Maar ik denk dat hij een heel eind ophellen had en dat hij een goede keuze maken had om die kant op te gaan. Omdat je dan wat vrije wien had. Het is een beetje een wel op de kipslag, alles of niets. Hij had natuurlijk het zeilen stuwen, dus hij had voorrang aan de vriendschap van Sander Meter. Ja, de Zwanneman komt je dus aan, die rond als eerste de bovenste ton. Die het toch wel weer een gatje sloeg met Sander Meter de vriendschap. Wel, ja. En dat komt toch omdat hij wat jenner hoe stag ging bij het gemaal. Ja. En gewoon wat kwaad of zielt had. Ja. De vriendschap dacht, ja, misschien draait hij weer weg, ik moet maar wat oerharen. En eigenlijk had hij nou gewoon de volle meter zielt. En dat zul je hier heel mooi bij de bovenste ton ontstaan. Lidse Famke, Gito Stag, die is achter de vriendschap daar ook. Dus dat vormt toch geen bedreiging, maar ze komen er aan. Dus de nummers 1, 2 en 3 liet je toch wel hetzelfde te blijven, Johan, naar een tweede cruiseraak. Ja, ondanks de aanval van Herken Bosma. Dat is het mooie van zijn baan. Hè? Je kan even denken van nou wat kan schelen, eind van de week een wegje terug. Ja, maar dan valt ik nog wel wat te winnen voor Herken Bosma. Want hij zit op dit moment op een 5e plakje. Dus hij zal nou wat winnen willen. Nou, dan is een tweede plakje natuurlijk altijd goed voor het klassement. Maar dan moeten we natuurlijk punten meidje of punten afsnoepen van de Nijendij. Nou, de Nijendij die heeft wat een mindere dij, maar die zielt echt wel achter aan de midden eigenlijk. Dus die heeft wel punten onder broek. Likt het, maar goed, we binnen dat nog even de finish, maar die moet wel van 4 komen. En dan hebben we het Gautemer scootje. Maar goed, die show hier beeld op stuurboord. De vraag is of die dan de avontuur, ik neem aan dat het avontuur is. Ja, dat is avontuur. Die draait daarvoor, daartussen. En ze ken dat. Ja. Nou, en dan, want dan wordt het wel krap in de tonnen. Dus dit vind ik wel risicovol. Want ja, ze zit in de draai. En als de avontuur ik maar iets van zijn koers weer had. En die zit nog wat omhoog in. Als je nou lezen zo bak wordt. Maar dit doet ze wel heel erg mooi. Het is wel risicovol. Maar was nou eigenlijk just, dit nemen ze de gunstige leidpositie, Johan. Ja, inderdaad. En dat komt heel krek. Want als je te let draaien, dan versteur je dus het avontuur. Draai je te betiert en heel, maar de gunstige leidpositie is eigenlijk een positie. Dan krijgt jouw grutzeil eigenlijk extra steun van een fok van de chinstander. Ja, dit is wel hogeschool zielmarxisme. Maar als je dat slagt, zoals dit, dan krijg je een zwieperke mij en dan kun je prachtig onder het skip draaien en ervaring zitten. Ja, dit doet ze wel heel erg mooi. Hè? Het is echt strak vat en zet de avontuur te pakken. Ja. En scoot daar weer een puntje op. En kan de avontuur hier dan nog iets ontwanken of is dat gewoon zo? De avontuur wat die dwank in als dit oncommercieus mag delen. Leger varen dan de ton en dan de oren dwingen nog leger hoe starten gaan. Ja, zodat hij echt in de problemen komt. Zodat hij in de problemen komt en dat jou dan zeg maar omhoog het wil hellen. Maar als dat perfect slaagt, zo'n gunstige lei, dan dat is het leukste wat er is, Johan. Dat is genieten. Ja, dat slaagt. Nou, hier zien we de
Luchtgediende smeltenkop en Abgeer. Er komt een mooie stielbeton. En daarbovenin de Litiana was dat ik weer aardig bijjoerd. Er komt een bakbeton, die kan mooi terugzielen. Maar het Doet Henk Frankena hetzelfde? Doet hij ook nog zo gunstig lei of slag het correct net? Nee, dat wordt. Nou, nee, hij kan wel mooi betonnen. Er zit een heel soort ruimte tussen. Soepel draaien, speel voor en gong houden. En dan was er als achtste om de ton. Daarachter zullen we er wel van ton komen op een joggende plakje. Dan komen ze al in een regio. En voorlopig bent er geen stuur wat ze skip mee. Ja, wat verder in de achterijn. Dus dat betekent dat dit gewoon eigenlijk mooi soepel achter elkaar om een tonnen gaat. Het is een mooi windje zijn. Ze hingen krak een beetje scheef. En, ik heb het idee dat we justjes meer wind kregen hebben dan van de morgen. Ja, dat weer de voorspelling ik wel. Ja. De Naaiendij. Die komt dus zien om de ton als ik het goed geteld heb. Ja, en die ging toch krijg wat meer van. Hier zitten wel te skorten zijn. Ja. Is het zo dat van de top 6 de Naaiendij hun slechtste wedstrijd een song weer? Dus die ging uit de beste, slechtste wedstrijd van de top 6. Ja, dus dat het nou ligt zo die er hier wat zo'n punten bij krijgen en kunnen ze dit schrappen. Ja. Je wil hem eigenlijk tot de laatste dag bewaren, hè? Je slechtste wedstrijd. Ja. Ja, zo werkt het net altijd. Ja, dan is de vreedselkampioen bij. Nou, daar heb ik ook een peker mee maken. Ja, dat klopt. Ik moet een vreed nog bier. Ja. Ja, en onder meestal wat doen, betiteld bed, alcoholvrij. Komt net, erbij. Net te let bij de feesttent. Nee. Want ja, het is wedstrijdziel. Dit scherp van de steden, maar jongens, even een stukje gezelligheid, dat is ook mooi. Ja, maar het is wel, je weet, het eerste biertje dat kan het volle kweer, maar als het eerste biertje west had, het tweede biertje het is volle vluggen. En dan moet je die hele hinder even helling bij de feesttent. En ja, voordat je het weet, ja. Denk je het valt totaal. En dan naar de orenhelden van die hele hen. Is je dat iets wat leren om de ton. Als toch als de Zwannebloem een keer voort is, dan is het kleer. Hè? Dat houden we natuurlijk jaren, jongen. Ik ben er nog net, maar dit lijkt het heel zeker van Jelle Talsma. Die had een mooie koppositie pakt. Even zien welke ton hij omvat. Ik gok de linker, Johan. Ik wacht wel wat geld op in te zetten. Nee, maar die 12 daarachter, het Lietse Famke, de vriendschap, ja, die zit natuurlijk wel nog wat dwars. En daar had Jelle alleen maar voordeel van. De 2 Famkes, zullen we hier, je had hem ook al. Zo, dat doeken van Maartenaarrugs moest Tjuberdon komen. En links komt de Friesland, daarachter de opstekker. En aan de binnenkant zullen we dan het Lietse Baan. Ja, dat ben de
achterste van de hele vloot. En de opstekker had een wat roemer, die Friesland Hek, die hebben blijkbaar wat oesield, of die hebben gekozen om gang te houden. Dat kan wijzen, dat liet ze bij, begint nog wel wat te kniepen. Dat zie je mooi in die fok al, dat ze hem heel strak hebben en daar gang is er wat uit en dan krijg je aan het varen weer. Dus. Ja, dat... Nou, je wist al bij de onderwindse ton. Omheug werd ervoor op dienst. Het is toch een linker ton, ja, jawel. Ja, dat ging dat toch. En we naar het gemaal. Kunnen we nog stellen dat de spanning dan wat uit is hier voorin of kan er dan wat gebeuren? Het is natuurlijk lemmer, hè? Ja. Nou ja, als de wind stabiel bloot, is het wel een beetje de spanning eruit. Het kan wel eens dat die wind nou wat draait, aansten. Maar goed, als dan die steward slag pakt, hè, die slag aan de rechterkant richting het gemaal en hij draait zoals hij voorspeld is, dan krijgt hij hem daar gunstig. Ja. En dan is het... Maar we zullen je dat Herke Bosma echt de linker ton neemt. Ik denk dat hij dat met opzet die had. Ja. Hij had krak. Dacht ik in de andere kant uit. Maar dat doet hij net nog een keer, want hij kon mooi in het vaderwinsterrak zijn plakje vast ziekje. Dus ja, maar hij je was aan de inhalen in het vaderwinsterakjes, is dat? Ja. Dus vaderwin rent blijkbaar. Het liet ze van toch een tikje hudder. Of ze hebben, moet ik wel oudutsen. Het liet ze van nog een tweede plakje. Ja, daarachter Sander meter. En die valt erachterom. Avontuur. Zullen we de grote zeil van de Friesland tot beeld komen? En dan zien we toch wel dat de meeste skippen dezelfde tonnen wat zie je. Dus dan zou de wie misschien wat draait wezen. En ik heb nog net zeggen van de skippen die er bij de beneden met zijn tonnen binnen, maar als al je zeil daar al stil wordt, dan... Ja, maar ze varen nog steeds wel richting het gemaal in dezelfde hoek als... en ze varen nog steeds wel dezelfde koers wat langs het strand ligt het wel. Ja. We zien nog fjouwerskippen die de linkerton pakt hebben en eentje die de rechterton pakt had. En ik denk dat het Gautemer scootje is. Ja, dat zie je net, want de trekkertreis van de Gautemers die doet het net. Maar die varen nou wel richting de vaargeul. Dus de Zwannemond voorop, dit Zwamke erachter, daarachter de vriendschap en avontuur. En dan de Gautemer scootje, die gaat de rechterkant op. Hier zullen we ze draaien denk ik bij de ton. En het wikkelt erop dat Litia en de Was hier de beste positie had. Ze zijn er nog net, maar bloedt het er alvast uit. Maar de Abergisters die gijpen. Ja. Kijk als de Lutgedina. Dus die kiezen toch maar voor de rechterton. En denken, we gaan net om die Litia en de Was te zinnen. En wij kiezen ons eigen paard. In ieder geval richting de vaargeul. Ja, en dat is wel heel mooi om te zien hoe dat van Litia en de Was eruit pakt. Ze zien er in de eerste paar dagen net al te best bij. Ja, juist een knap treden plakjes hield. Dat smaakt het naar meer, dus ze is nou weer aardig voorin. Pietje Del hoor ik heel net in de wind sturen. En we zien nou dan heel mooi dat Litia en de Was dat toch wel redelijk vrij die linker tonnaam had. Zou ik even zorgen vanuit deze positie. En dat betekent dat hij een helemaal vrij zielig in daar. En dat is natuurlijk wel heel nieuwsgierig hoe dat straks uitkomt met die skippen die de andere kant ook nog binnen. De Lutger die naar Smeltkop, de Abergisterscootje, de Gautemer scootje, maar die zit er natuurlijk wat voor. En de Welvaart en de Naardij
nemen ik diezelfde tonnen. Nou, daar de kraanlijn dat er nog even in. Nou, toch los. Het ziet ook net zo lekker ondernemen met de kraanlijn. Dat dwars door de gaffel in. Daar zullen we de zwanenblom aankomen. Die is oestakong. Is wel helemaal een rode taszield. Geen enkel risico. Het lietse famke daarachter die zielt toch een beetje langer terug. En dat is ook logisch. Ik denk geen risico nemen op dit moment meer. Want je er helemaal gerucht achter zit, dan win je het net. En dan kom je in ieder geval goed bij de bovenwindse ton uit. Er komt weer een beetje een mooi vlaagje. Dan zie je dat zwanenblom toch wat hechter pakken kan. En dan, als dat dan van het skip zien zoest, dan ligt het als een heel eind boven de tonnenziels. Maar pak daar die hechter maar even, want het is nog een heel eind naar de tonnenziel hier. Ik heb even een virtueel klassement maken, Johan. Oh. En daar is toch wel behoorlijk wat onderaan. Kevin. Ja, dat Talsma stiet nog op in. Dat gaat er even om het virtueel klassement, hoe ze nou in de wedstrijd zitten. Dan zien we dat Jelle Talsma van de Zwanenblom, als die deze wedstrijd wint, op 15,8 punten komt. En als Henk Frankenaar inderdaad Sander wordt wat hij nou leidt, komt hij op 15,9 punten. En de Diana Visser, als die het vijfde wordt, want die leidt nou naar vijfde, dan zou die op Sandje 8 komen. Ja, dan leidt het moment wel heel dicht bij elkaar. En leidt zo dan nou virtueel de Zwanenblom op 1 lezen, Henk Frankenaar op 2 en Diana Visser op 3. Daarachter zien we dan nummer 4. Zo dan nou wijs in het algemeen klassement Lietse Famke. Als die tweede wordt, heeft hij 9 punten. Ja, en die fjouwer, zo'n toch alle fjouwer, denk ik nog wel kampioen kunnen Johan. Dus dan kunnen we nou al stellen, wil ze hier nog een ziel winnen dat het morgen wel heel spannend wordt. Maar we zijn er nog net, joh. Maar dan, zo denk je het om, hè? Dit soort spannende laatste dagen. Het publiek is maar machtig aanwezigheden. Dus dat ik mooi zin in Lemmer. Ja, we kunnen ik wel stellen dat dan Harm van der Weijden met het Nijendij. En die zielde ze kijken op het ziende plakje, maar als er nog 1 of 2 erbij halen, die zak je toch wel wat voort. Ja. In het klassement. Dus het zult tussen die fjouwer scootjes gaan. Ja, we zijn nu een uur onderwijs. Mooi groot aantal cruisrakken. Nou ja, nou het de Zwanenblom oerzielt. Dus je show je maar weer hoe gek die bobste slag van dat gemaal is. De ene keer dan maakt er een extra slagje in worden. De tweede keer dan zul je hem strak gewoon. Ja, en nu zit er gewoon een skipslengte of 2 tussen. Dus dat hij eigenlijk gewoon te volle zielt. Ja, die woordenskip met hetzelfde, hè? Maar ja, je reageert toch op elkaar. Ja. Dus in die zin verandert het echt net zo volle meer, denk ik. Nee. Het enige is natuurlijk wel, we hadden maar een gate te maken op een delbaan, dus er komen nog een paar skippen van de andere kant. Lietse Famke die had hem natuurlijk op dezelfde manier oerzield. Dus komt tegen Roem aan.
Ja, de afstand tussen de skippen wordt eigenlijk groter. Dus dan heb ik steeds minder kans om de oren wat vuile wind te gaan. Wat tactisch voordeel te hellen uit. Meesten die elkaar wat versteuren. Dus het wordt nou wel wat een saaiere deel van de wedstrijd, om eerlijk te wezen. Ja, het is wat achter elkaar, Sil. Een beetje je plakje houden, consolideren. En daar zien we de vriendschap al, dus die gaat mooi voor de avontuurdeel. Die had zijn tredde plakje behouden. Komt van de andere kant. Het toch een tussenslag die mensen bent te jaren wel om dezelfde ton in de gang. Ja. Maar dan net Sander wij die slag richting het gemaal besluiten om een slag door de midden te doen. Maar uiteindelijk zie je dat ze er bovenin alle weer achter elkaar in de cellen volgende omkomen. Nou is toch even de vraag hoe de avontuur. Want die liet het hem toch correct net in af en opstekker. En het Gautemer scootje uitkomt. Ja. Het Gautemer scootje hier natuurlijk de rugterton richting de barren gesnuit. En hoe komen zij dan daar uit? Het show nou net in beeld, maar je ziet wat Litse Famke wat de spreader, de verspreidton, je ziet wat de Gautemers stuurboord toch achter de elke van de welvaart. Ja, precies. In de avontuur. Maar die draait mij en dat is ook logisch, hè, want als je dat net doet, dan in de kans verkeken om die tonnen nog on te zien. Of we er toch een opzitterke. Helemaal met de kop in de wien. Ja, het. Misschien is dat toch wel beter in dit geval. Ja. De goud is ook hier nou een stag. Maar uiteindelijk komt het dus al weer deun bij elkaar op de bovenste ton. Maar is het avontuur nou wel voor het Gautemer scootje. Ja, en wij zijn inderdaad correct dat de afstand alleen maar groter wordt. Nou, dat is bij deze skip mee weer net gebeurd. Dat is het interessante dat je toch net achter elkaar onzielen, want nou is het eigenlijk wel van belang dat Diana Visser nog even een plakje pakt om het morgen echt spannend te maken. Want ze is nou 5e en mijn zoontje komt 8 punten, zo ze dan 2 punten verschillen hebben met de Zwanneblom. En als zij nou even nog een plakje pakt, dan wordt het morgen pas echt spannend, Johan. Ja, dan zit ik zien dat ze dan echt op elkaar zielen gaan. Ja. Dan de dochter rest er net mee toch? Nee. Van hun net in ieder geval. Dus voor Diana is het nou even droppen of eronder. Naar voren zielen. Alicia de Watson moet nog even een stoot wil naar binnen hellen, want dan remmen we toch alleen maar verschrikkelijk oud is dat in het wetter laat te bobbelen. Die heeft natuurlijk altijd een kleerlezen, Johan, voor het geval dat er toch een omvaring is, dan moet er even zo'n stuk rubber tussen. Ja, ik ga een hekel aan verven, dus dat lijkt mij heel verstandig. Maar goed, daar is hier sprake van. Ze is mooi vrij van alles en iedereen. Ik vat de Lutgardina. De Luciana Wouters is toch wel een farmvat, ligt het wel, want die leidt op een 6e plak. Ja, dat is een goed ding inderdaad. Ja. Maar wij zijn dan de Abergeestersbleun. Ja, maar de Lutgardina, die kan daar oestag, die wakker en daar hier de Luciana was er eigenlijk wel profijt van. En dat kunnen we nou wel concluderen. Want dat is de Lutgardina. Ja. Lutgardina die hebben we om de ton en dat zit daarachter. Achter is de Abergeesterscootjes. Abergeesterscootjes en dat heeft dan toch weer een plakje vlen. Ja. En dat is eigenlijk net zo gunstig, want daarmee gaat hij weer een puntje naar achteren. Ja, zo zul je daarna je die gaat achter de broek ophouden, dan is het een krenkeloer. Die moet echt nou aanvallen, anders dan doen ze morgen net met mij op de punten. Nee. Want de slechtste wedstrijd van Henk Frankenaar van het Abergeesterscootje wie een 11e plak.
Dus die punten, of het nou 6, 7, 8 wordt, ze tellen Alles komt erbij. al hierbij. Dus hier hebben we de broekenpaarden en erachter, de naaidij. Ja, dat is ook wel een... Nou, die zielt Jons die slechtste wedstrijd waarschijnlijk. Ja. En dan krijgt hij er zo'n punten bij. Want zonder plak, dan vies hij het minste resultaat op nota. Ja. En naaidij mag ook wel een wennen, want hoeveel namen het schip wel aan het houden. De naaidij, en weer de Eemlander, het Zwarte Wief, de Bruine Beer hebben we nog zin vat. Een stukje Lietse weer die toen nog. Er zijn toch al die naaie namen. Je maakt er wel zo'n schip officieel herdopen, hè? Ja, maar als dat nou net doet. Dan krijg je Neptunus, krijg je hoe de vlier. En dat is de god van de scheepvaart. En dat brengt onderlok. Dus als je naaie namen hebt op een schip, moet je eigenlijk zo vlug mogelijk dat schip herdopen. Ja, misschien gaan ze dat wel in een hele intieme setting in. En u is het net bij u. Dat kan je, hè? Dat kan, maar ja, het kan ook ongeluk brengen. En het belangrijke is dat er dan een fles drank oer de kop van het schip uitgist. En dat mag die worden per se toch een vrouw. Oké. En met het dan champagne wijzen of bij scootje ik wil Berenburg doen? Dat weet ik. Ik denk dat Neptunus ook wel een slokje Berenburg. Ja, dat past ook mee bij deze schip natuurlijk. Ja. Maar goed, bij de naaidij heeft Neptunus al aardig wat slokjes aan dan. Zo, en ik heb de hoop op zegen. Mooi. Hoe Stuart er vertelt, die draait er echt boven. Maar die kon natuurlijk net meer van de tijd zult leren draaien. Want dan zit je er echt voor en dan doe je het verkeerd. Ja, en dat is uiteindelijk net ongunstig voor de tijd zult leren. Want die had nou geen last van die hoop op zegen. Dus dan zullen ze nou om de ton nemen. Je ziet mooi die skippen opsteken in de Friesland. Die nog in het kruisrak zitten, die komen daar stuurbeton en de worskippen die al eer in het Vaderwiense rak. Is het worst dat je opletten moet, want je ziet nou dat de Vaderwiense skippen hebben het zeil op stuurboord. En de skippen in het Onderwiense rak hebben het zeil ook op stuurboord. Daar hebben we knal, dus dat zal waarschijnlijk het zijn wijze dat de finish erin leidt. Maar dus die skippen Vaderwien, die moeten dan varen gaan om die skippen die onderwien varen. En dat, je denkt soms Vaderwien mag even rust, maar je moet de kappen wel bij hebben, want voordat je het weet, vaar je de verkeerde kant op. Dus we hebben nog een uur en 10 minuten vat. En nu komt dus de finishlijn erin, de Zwanenblom, die vat naar het strand. Is nou krek al weer onderwien aan het zielen. En zal dan in het laatste cruiserak zitten naar de bobbeton en zal bij de bobbeton de finish erin lezen. Ja, en dan zal daarachter het Lietse Famke de vriendschap zitten natuurlijk, deun bij elkaar. En zij hebben natuurlijk ook die finish die wij kennen. Dus geen ze nou wat waan. Meidjes er nog even een spannende finale van deze wedstrijd in ieder geval. Is je over het Lietse Famke. Hoe het eruit? Die pakt ik de linkertoon. Ja, ze geven de linkertoon pakken, dan is het natuurlijk vrij voor van de vriendschap. Dus ze hebben vrije keuze. Dus wat doet dan de vriendschap? Gaat de vriendschap nou achter het Lietse Famke komen of denkt hij nou? Nou, zat de zin, ze binnen aan die kant. Ja, toch naar achteraf varen. Ja. Het Lietse baan is toch behoorlijk naar voren gevat, als ik het zo zeg. Volgens mij wel inderdaad, want je ziet, helemaal dacht ik nog, van Friesland, die hier nog achter Delk de stuurboot en die zal dan stakje om de laatste klap naar de tonnen te meiden. Bouke van der Vaart had een goede wedstrijd vat, want die vat op het begin behoorlijk achterop. Ja.
Van Famkes is de enige die de loerte erin had. Die gaat wat naar de linkerkant van dit vaderwieserak. Misschien willen ze toch wat ouddekken. Voorgangers wat ouddekken. Nou, wat het echt wel shortst van de wien is dat de loerte heel veel vooruit stiet. Hier zien we de doeken van Martena. Maar het was switches. Hier richting de bovenste tong gaat daarachter de opsteker en daarachter Jochem van der Vaart met het kanonsje. Wat kniepend beziekend de tonnotelien. Ja, je kunt er wel zien dat die loerte, die zie je jou aan de linkerkant, maar ze staan wel heel erg via naar voren. Dus het is nou haast romme wien voor de wien. Ja, dus dan is de wien toch wat romme. Als het een zijde staat er iets meer naar het noorden te gaan. Is net helemaal naar het noorden, maar hij is iets romme inderdaad. Dat het net meer vader wien is, maar romme wien. Eigenlijk is dan natuurlijk de linkerton de beste ton, hè, want die wien absoluut, die kant ja. dat het draait is. Als het zo draait is, dan is de ruggentonnen gewoon 3-4 skipslengte om. En toch zien we hier rechts in beeld nog dat in ieder geval de Lutgerdina smelten komt, maar ik had Abergist scootje die kant uit gaan. Nou, dat zie ik wel, maar ik denk dat het Abergist scootje die gaat nou toch. Die pakt de die neemt de hele gate maar en die gaat de andere kant uit. Die gaat toch naar links, die denkt misschien de radio ontstaan, maar die ruchter, daar vaar je nou als die wien draait is, toch wel wat om. En dan kun je beter de linkerton pakken en dan die slag naar het gemaal. En dan toch even een onval plegen, want ja, dat Abergist scootje. Ja, die heeft nou wat te winnen. Die heeft wel wat te winnen, want die kun je nou wel een slagmeisje stellen, als dat hij nog een paar plakken opschoot. Dan pakt hij toch de virtuele koppositie weer rond van de Zwanenblom. Dus het is nog een spannend laatste cruiserak, vind ik. Vooral voor het Abergese scootje, wat hij dus doet nou. Hoe dat uitpakt aanstaan bij de finish. Nou, je ziet toch dat het Lietse Famke, krijg ik al op een tweede plak, dat hij de vriendschap goed klem zet. En daarmee bedoelen we natuurlijk dat hij tussen de finish en de vriendschap ziel en bloed. Dus je kunt optimaal verdedigen en daarmee het tweede plakje houden. Ja, je zorgt nou wel dat de wien draait is. Want de Zwanenblom, ik ging gewoon echt volle jaren oestag. En op een gegeven moment, als je dus uw stuurboord richting het strand gaat, dan konden ze in het begin van de wedstrijd nog helemaal naar het gemaal tafvaren. En nu komen ze op een gegeven moment in de omgipte te landen bij die inlaat die daar zit. Dus je kijkt net in beeld naar links. En dan is het dus jaren oestag. Dus de wien is nou toch echt wel 20 graden draait. En wordt het cruiserak oors. De Zwanenblom heeft het op die jongen. En vat nou bakboord naar die bovenste ton dat daar bij de finish in leidt. Dus nou, de avontuur had het ook heel goed, jongen. Die is heel betiet hoe sterk nog. Die kent het Lietse Famke wel eens heel lastig, meidje. Ja. En sterker nog, die had de vriendschap inhellen, kunnen we wel stellen. Als ze de finish stond ook in, dat was net natuurlijk. Ja, dit laatste cruiserak, Johan. Dit is best wel een spannend cruiserak. Ja, en we zeggen, kijk in het hoekje dat Lietse aan de was, die had het ook in de gaap. Die gaat ook hoe stag. Dan zul je misschien net zoveel mee winnen kunnen, maar ze hadden het in ieder geval heel goed, jongen. Het Abergese scootje is ook al... Ja, het wordt nou... die gaat in een onval. Het wordt nou de dood op de gladiolen. De Abergese scootje die gakt erop. Die denkt als hij nog verder naar het noorden draait, vaar ik zo naar de Tonta en dan heb ik ze te pakken. Dit is... Ja, hier zie je dus de Zwanenblom die als de finish bij de bovenste ton. Die is wel onbedreigd nummer 1, maar wat er achter gebeurt, dat is in het laatste cruiserak nog hartstikke spannend. Ja, maar dat betekent wel dat de skipper die de rechterton nam had vanuit het vaderwiste reactie, die gaat nog wel echt de verkeerde keuze. Oh, de verkeerde reactie, ja, precies. Die gaat de verkeerde keuze maken. Absoluut, ja. Je ziet het al bij het vorige cruiserak vader de Zwanenblom vanuit het gemaal naar de Tonta. Ja, en nu vat hij haast vanuit het strand naar de Tonta. Dus elke keer nou inderdaad zien dat die wien enorm draait is. Hier varen ze erin, het
finishskip de Drecht. En Jelle Talsma zilver niet door krijgt maar 0,9 punten en komt dan met 15,8. 12 winning deze week. Ja. Maar dat wordt klapt, dit is altijd traditie. Dit is mooi, ja. Nou, dit lucht op, dat denk ik. Hoppa, zei het. Ze had al wat minder zielt een peer plakken, een peer wedstrijd deze week. Ze bent er weer bij. Keurig eerste plakje. Maar dan wordt het nog wel even spannend voor de nummers 2, 3 en 4. En dat had natuurlijk ook direct invloed op het klassement. Enorm op het klassement. Hier naar de laatste dag, joh. Morgen hebben we de grote finale. Het ligt toch te gaan om de Gautemoeskoetje, de Abergeesters en Zwanneblom. En het is toch inderdaad heel wel nieuwsgierig hoe het Gautemer en het Abergeesterskoetje aanstaan bij de finish binnen. Nou, wilst Jelle Talsma hier de korter al inletsen had, het zeil in een recreatiestand. Ik zie we de draaien nog richting die finish, maar we gaan nou even naar Market aan. Scootje de Zwanneblom gaat als eerste oer de streek in de Lietse A-klasse hier bij de Lemmer. Ja, Sietse Brouwer, mooi dat je er bent. Ik burgemeester Klaas Agricola is hier op visite. Leuk dat jou er binnen, welkom. Ja, Sietse, wie het een verrassende winnaar, Joet? Nou ja, verrassend. Hij wie hartstikke mooi voort onderin hier in de seizoen. En ja, hij kon mooi oer stuurboord voortklappen voor het hele veldeel. Ja, dat is de winnaar voor hem geweest. Ja, hij had het gewoon hartstikke mooi ding. Ja, hij zit er hartstikke goed bij en het skip erin gewoon, ziet er prachtig uit. Dus mooie overwinning. Ja, dus het opknappen van de Zwanneblom, dat nou wel vertuten. Ja, klopt. Hij had hem ook een beetje verlengd inderdaad en had hem even wat mooier gemaakt inderdaad. Maar dat is, de man die ziet het hartstikke goed. En natuurlijk Jelle Talsma, dat is ook een begrip bij de IFK's. Hè. Die is gewoon, die weet ik wel wat dat doet natuurlijk. Ja. Prachtig. Nou, ben je wel aardig op wij in het kampioenschap. Wat doet dit mooi het klassement? Nou, we zeggen dat, maar ik pak het er wel even bij, hè. Neem je net kwijt, ja. Maar we zeggen dat Henk Frankrijk en Diana Visser, die hebben een beetje zitten ze wat achterin. Vooral het Abergeerse scootje. En Diana Visser, die het natuurlijk hartstikke best doet. Maar Jelle Talsma, die nu op een tweede plakje zit, ja, die gaat met stip stijgen. Ik denk dat hij haast de kop van het klassement wel zo een tikje kan. Wauw, dat zou super wezen. Maar er zit dus nog genoeg spanning in deze klasse. Ja, absoluut. Er zit zeker spanning in. En dat zien we eigenlijk de hele week al. Hè. Het loopt eigenlijk heel dicht bij elkaar. Het is fantastisch mooi om naar te zien. Die mooie liefste skipjes. En spannend bloedt het zeker. Tot aan het eind. Ja. Burgemeester Agricola, jou wie neemt burgemeester in deze gemeente. Hoe is dat om in zo'n watersportgemeente onder de slag te gaan? En hier wordt geweldig. Wat is er zo mooi? Ja, zo mooi. Hier gebeurt zo'n soort. En als het scootjesschilding just, we het SKS mooi maken. En nou dit hier, nou het is formidabel. Zo mooi en natuurlijk het water door dikke soort. We hebben prachtig mooi water, mooie wien. En nou, ik heb van dichtbij nog nooit gezien als nou hier vanmiddag. Maar ook zocht en ik praat met de mensen hoeveel enthousiasme die man hier ontzield binnen. En hoe enthousiast ik het bestuur is met alle vrijwilligers. Ik vind het geweldig. Prachtig. Kun je jou dagelijks wel afscheid nemen van deze gemeente? Ja, nou ja, dat zit er wel aan te komen. Maar het is, ik heb genoten hier. Ik heb genoten. En vooral van de meesten en bij alles wat je gebeurt. En daar is de schilderij ik hier van de hechtepunten. Ja, hij ook een achtergrond mooi de watersport? Helemaal net. Ik kom uit de Gruithoeken, daar wie alleen nog gas en kei en een paar opvietten. Dus wat dat werd weer vroeger die visken en wat die zwommen. Maar net als hier in de Friese markt werd zo'n soort water is. En werd zo'n soort mensen hun breed maar verzinnen. Maar ik werd zo'n soort mensen een soort plezier aan hebben. En net alleen de mensen in de gemeente en in Friesland. Maar ik 4 boeten Friesland en ik uit Boeteland. En dan kun je zien van, ja, deze gemeente is toch de smarolie voor een heel soort mooie dingen en een soort mooie evenementen die je plak vinden. Ja, nou ben je hier even onder het helmhout, steen je nou even, maar dan van de gemeente. Het virus nou ik te pakken, blow je het volgje nadat jou aan het werk in een andere gemeente of misschien wel iets oostbaan gaan?
Nou, zeer zeker bloot het volgende, want ja, toen je kwam wist ik weinig van scootjesielen, ik van de spelregels. Maar toen wij daar in lang waren we in met de boot en Frans Veldman, de wethouder, doen verslag. Toen kreeg ik in de gaten hoe het speeltje werken. En toen snapte ik waarom heel soort mensen enthousiast ben over het scootjesielen. Dus er is zeer zeker niet wat van het virus maar mee naar Oerisel. Hartstikke mooi. Nou, dan geniet er vooral nog even van deze dagen. En ja, moedig je die mensen en ik vooral aan om het scootjesielen te volgen. Ja, dat zou ik zeer zeker doen. Ja, dat is hartstikke mooi natuurlijk. Siets, ik kom nog even weer om bij jij. Je bent nou al een tal dagen even alleenig, om het zo maar even te zeggen. Het Harmen die wat in de steek litten? Nou, nee. Dat zeg ik het net. Hij is gewoon lekker op zijn vakantie met zijn gezin, daar weer rond daar. En ja, dat is helemaal goed. Die zit nu in Limburg. Ja, je hebt hem een bellen van de morgen. En hartstikke verzinnen natuurlijk ook die vakantie. Want je hebben er al 2 weken hartstikke mooie zielerij op zitten. Ja, zeker. Dadelijk gaan we naar de Grutte aan. Dat vind ik nog wel spannend. Wat verwacht je daarvan? Ja, we zullen in de kop van het klassement, en ik pak het er weer even bij, dat er 2 eigenlijk wat iedereen heeft. Pieter Jelle Schulker, maar de sterke Jerke, die hartstikke best hield. En Gele Tarema, die er altijd weer bij zit. Die liet ik eigenlijk in stekjes vallen. Pieter Schulker met 4,8 punten, maar Outrek en Gele Tarema 8,9. Dus ja, er kan nog van alles gebeuren wat dat betreft. Ze hebben beide wel iets gods, maar Klaas Caperes en Jilles Banstra en Herre Hooghiemster. Er zit een groepje heel dicht bij elkaar. Op 2 punten van elkaar. De noemen 3 tot de noemen 8 jochen ongeveer. Dus er gebeurt een heel soort. En wat ik heel mooi vind is dat die nieuwe jongens, zoals Herre Hooghiemster en ik, Arjen de Jong, dat die jongens, maar ik Jilles Banstra natuurlijk, maar het nieuwe schip, de raket. Ja, de vrouwen Jantje. Ja, de vrouwen Jantje. Ja. Dat die er zo mooi bij zitten. En ja, dat is voor hun natuurlijk een hartstikke mooie opsteker om ik weer trots te gaan. Ja, we zijn benijd vanzelfs hoe ze vanmiddag zielen. We moeten het altijd allemaal weer afwachten. Ik hoe ze uit de start komen, dat is ontzettend belangrijk. Ja. En we krijgen een beetje waar van de middag als van de morgen. Ja, dat denk ik wel. Er komen al wat wolkjes on in de vierten, maar we krijgen iets meer wind. Het bouwt nou wel een beetje op. Het zou in ieder geval mooi zijn dat we dit in ieder geval houden. Er komt wel wat meer. Ze hebben toch gewoon een dikke fjouw, maar vlaagjes 4 Jonkmannen Tour. Dus ja, dat zou mooi zijn. Want we houden wel van wat spectaculaire beelden natuurlijk hier bij IFK's TV. Ja. Dus nee, dat zou geweldig zijn. En maar sowieso, dit is gewoon prachtig waar. Hè? We hebben gewoon het Sintje er weer bij en ja, dit is genieten. Ja, dit is prachtig zielerswaar. Ja. En die wien die het een beetje opstekt dan. Ja, passen de skippen zich daar nog bot op on? Als je hier natuurlijk voort zet ze voort in, zodat het waar op dat moment is. Ja, nou is het hartstikke mooi van vol zielen, maar als er straks die vlaagjes 4 komen, ja, er zijn toch skippen bij die hebben wel aardig wat turen. Ja, die moeten dan toch misschien even een broekreefje turen, wat leger op of zo. Dus wel al even gewoon een liedje reefje steken, ja, dan moet het al heel goed komen met die scootjes. Ja. Ze zullen er goed op voorbereid wezen. Dat denk ik wel. Elke keer in hart vanzelfs en goed het waar in de gaten, mooi alle waar-apps die de Sint-Burg binnen. Ja. En dan hebben we nog eigenlijk een toetje, een eigen set, zie je het. Ja. Dan krijg je nog een klasse te zien. Ja, de C-klasse. De C-klasse krijgen we eigenlijk zo snel mogelijk naar de A. Nou, dat is ook prachtig. Dat is spannend. Nou, we hebben iemand die er echt wel wat uitrent. En de Engelsman, ja, die doet het hartstikke best. Maar ja, Dokkum Scootje die heeft wat een opneuker hoorn vanmorgen. Totdat ze te betiert starten en het net in de gaten heen, hebben ze de wedstrijd wel zield. Ben net uitsketten. Zwarte Wief daar terug is tweede worden. En die heeft trouwens hartstikke best zield. Vanmiddag goed bij de start. En weer zijn het van de morgen ik al, en Justrijk ik al 10 man en vrouwen, want er zit wat vrouwen aan boord. Als die er nou eens even goed bij zitten bij de start, dan is dat ik gewoon een skip die gewoon goed in de top maakt. Dan kan bij de zee en waar Rempel het gebeurt. En ze hebben een goede start en ze zitten erbij. En die is aardig opklommen in het klassement. En dat is ik nieuwsgierig om te zien, want ze maaien vanmiddag nog een keer. En ik denk dat die wel lekker in de flow zitten. Nou, dan hebben we het over de Lietse Lies. Maar ja, die had eigenlijk het een beetje ouder litten van de morgen. Die hien wat foutjes bij de boventoon 2 keer. Ja, dat zijn dingen die wil je eigenlijk net. Daardoor, nou, wat Krekkel zei, komt het Zwarte Wief wat dichterbij in het klassement. Dus ja, leuk om te zien wat er eigenlijk gebeurt vanmiddag. Ja, ik in de C-klasse genoeg strijd en dan kun je eigenlijk dus ik geen fout meer permitteren. Want dan komt er alweer een oor om een hoekje in.
En dat is dan in dit geval dan het Zwarte Wief. Ja, klopt. En die zoen natuurlijk, dat is echt een grote aaskoetje, hè? Dus die zo goed mooi van kennen. Ja, klopt. Dat is die jongen van Aas is natuurlijk correct begonnen. En zijn een paar goede zielers aan boord erbij genomen. En dat is ook een ploeg die is in opbouw. Hè, maar dat is gewoon inderdaad een skip die ik gewoon eigenlijk in de grote A jet. Maar ja, als ploeg moet je het goed doen en daar ben je er ook mee bezig, wat geloven. Dus dat is hartstikke mooi. En het is gewoon heel mooi om te zien dat je je eigenlijk net zo vol permitteren kennen. Want dat houdt in dat ze al je scherp binnen, goed zielen en dicht bij elkaar is. Dus ja, dat wil je gewoon als publiek graag zien natuurlijk. Ja, zoals natuurlijk. Ja, en voor je als commentatoren is dat ook wel leuk. Ja. Dan heb ik even wat te vertellen natuurlijk. Ja, wij hebben een heel soort te vertellen, dat dit ons bedenken wel wat, maar dat komt altijd goed. Ik wel even op vakantie natuurlijk. Er is altijd wel wat te vertellen. Ja. Hartstikke mooi. Dankjewel voor die commentaar van Joet en de beste er mooi wel weer. Zeker, we zijn er mooi bij. Ja, hartstikke mooi. Nou, en achter u finish je nog de laatste scootjes van de Lietse A, de opstekker die gaat er ook krijgt toe hinnen. En dan matten er nog 2 uur hinnen. En dan is de Lietse A klaar hier. Mooi, de eerste dag op de Lemmer. En dan gaan we dadelijk naar de Grutte A-klasse. En het commentaar komt van Jaap en Jens Jongsma. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds,
and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, zeker een hele goeie met je vanoude Lemsterbaai. Duo Jongsma is weer van de partij. Welkom Jaap. Dankjewel Jens. We beginnen toch wel een beetje richting het einde van deze IFKS, hè, met de Grutte A-klasse. Ja, het is, we beginnen op naar wedstrijd 6. En dan hebben we morgen nog de finale, de zonde wedstrijd. Nou, en de tekening in het kop van het klassement is er al een hele beetje. Ik heb het daar eens even nog hebben. Dus het wordt... ja, de serie wordt nou aan. Gaat om de knikkers. Ja, de serie wordt nou eens beslecht van hoe het al uitpakken zal. En dat is een mooi bijkomend aspect. Zeker, want uiteindelijk is dat waar we machinaal natuurlijk net al even. Misschien goed om even te litten wat de te varenbaan is. De cilinder 1, de reerde cilinder, hing het weer op het stadsschip. Maar daarbij de reerde vlaggen. En dat houdt in dat wij de op- en delbaan varen, bakboord om. Zat wel jij er vermeld. Hè. We beginnen op boppenboei, dan om het spreaderke daarnaast. En dan kun je onderin kiezen, de linker of de rechterboei. Nou, we het van de week al een PGR zijn, dat ben wel de banen waar je als zieler blij van wordt. Hè? Ja, dat is wel een beetje je favoriete baan. Hè? Ja. Dat,
Dan heb je een prachtige mooie cruiserak. En die hebben verder wien eigenlijk het omgekeerde cruiserak, maar dan verder wien. Met dezelfde shifts, daar kun je op anticiperen. Dus zo'n wedstrijd is in 90% van de gevallen is nooit saai. Laten we hopen dat het nou ook het geval is. En hoe binnen de omstandigheden Jens, qua wien? Ja, nou hebben we het nou in beeld. De vlaggen die wapperen je, nou ja, haast liggevol als alle voorgaande dagen bij elkaar. Dus de kracht neemt mooi taal. De voorspellingen ben ik dat er nog een beetje meer wien komen gaat. Richting windkracht 3, misschien fjouwer. En als het misschien fjouwer is, dan kan er nog eens een vlaagje van meer in zitten. De wien hebben ze correctie aan het einde van de Lietse A. De wien gaat langzaam wat naar rechts. Trog, dat is maar correct even de vraag waar stapt dat. Hij is hoe richting midden/einde dat ik richting het noordwesten ta. Ja. Dus jij er al even zoen dat het stadskip ik al maar even verlijn is. Dus ik ga van nu dat alles weer op zijn plek lijkt, hè? Ja, het is natuurlijk zaak. We hebben het juist recorderen van de organisatie, de wedstrijdleiding, om die rekkender zo goed mogelijk in te lezen. Dat het voor iedereen een eerlijke kans is om in dit geval in eerste instantie de cruisedak goed te starten. En dat er evenveel kans binnen een bakboordkant of een stuurboordkant. Even los van de winshifts, maar dat er de goede in leidt. Dat willen we, als zieler wil je dat graag, dan heeft iedereen een zoveel mogelijk eerlijke kans. Ja, en het waait wat witter, hè, zijn we correct. Dus het wellicht per skip verschillend natuurlijk, maar een oren setup in misschien wel de zeilkeuze en de zeiltrim. Ja. Dat zijn alle dingen waar je rekening mee houdt op zijn dij, neem ik aan, hè? Ja, meesten toevallig dat wij dat voor nu dus vaak wel een beetje weten. De meeste hebben dan licht waarvak, medium vak en eventueel een heavy. En ja, daar kun je op anticiperen en dat is natuurlijk net onbelangrijk. Dus, maar misschien moeten we eerst even naar de baan zien, de te varen baan. Je er in beeld. Nou, was toch al zei, dus, de start en dan gaan wij hij stiet hij correct verkeerd om. Hij moet linksom. Dus de eerste boei is, ik teken 1, maar dan, in dit geval 2, wordt heel ingewikkeld. Maar hij is op de delbaan linksom. Ja. Dus, misschien dat we dan nog een kaartje hebben. Maar je ziet de rugsom, het is dus linksom. Maar voor de goede orde, onderin een gate. Hè, dus dan bloeit het verder wie zeer interessant. En kom je aan de verkeerde kant uit, kun je altijd naar oer stekken naar een oordetonne. We beginnen even over de zeilvoering. Dat is natuurlijk, die jongens hebben alle keer een bepaalde voorspanning in de meesten. Dat zetten ze mijn grote krik, zetten ze die voorstag op spanning. Dat kan omdat er een bepaalde staarbocht in de mees zit. Je kan je natuurlijk voorstellen dat zaakje altijd een beetje terughangend. En vooral daarop weer bepaalde vakken snieën om dat aan elke windkracht wat aan te passen. Want zonder nou heel technisch te worden, een scootje heeft geen bakstagen om het zaakje naar achteren aan te loeken. Dat er zo weinig mogelijk teruggang in die vakken komen. Dat moeten zij alle keer reguleren voor u de spanning van de mast. Nou, ik ga er net verder op in, want dan wordt het misschien wat te technisch. Maar ze hebben keuzes bij vakken en sommigen misschien ik dan wel bij zeil. En dan is het heel belangrijk dat je op de windkracht anticiperen. En is dat dan een windkracht die er nou stiert? Of ga je dan op een windkracht die er misschien wel komen kiert met fjouwer en misschien dan wel 4? Wat is wijs? Ja, wat is wijs, dat weet je pas achteraf. Hoe wij het met Heerenveen dingen. Terwijl hier het 4 minuten schot, Heestenbut, de vlaggen en het schot. Bij dingen bij Heerenveen was dat wij zoveel mogelijk anticiperen op de omstandigheden die er wieren op dat moment. Maar een beetje in de achterrol houdend de weersvoorspelling. Dat er heel duidelijk een tandnemende wind voorspeld wordt en dat zit er echt aan te komen. Nou, dan kun je er misschien een beetje op anticiperen, dat je reef stekken. Maar je hebt wel eens dat die wind dan net komt en dan ga je iets doen wat er te verwachten is. En dat vind ik altijd een beetje zo neem. Maar je altijd graag
uitgaan van de situatie op het moment zelf. In het nu. Is het wel leuk om even naar het klassement te zien, voordat we verder gaan. We hebben op één, deze kaart ik al, prachtig. We hebben op één de sterke Jerken staan, maar in totaal, inclusief aftrekwedstrijd, 4,8 punten. Het dorpje is er maar op plak 2 met 8,9. Dan een liedje naar de eerste basisklasse Couperus. Vlak achter met 20 en daar vlak achter met 20,9 de Emmanuel. Dus die doet ik mij als debutant industrie op het podium. Dan is het Gotje daarachter naar de jonge Jasper. Ik heb zeggen Grut 22 punten. De Grietje Opus, Arjen de Jong 24. De Streetbrug van Steven Sieseling zit op 28. En ik heb nog een kaartje verder. De Pier. Die heeft Jochen 20 punten. Dus dat clubje zit heel dicht bij elkaar. Mij nog 2 wedstrijden te gaan. Oorheid Labora, Sietse Broersma, Lietsgotje met 34. De Raderoek, Simon Kalsbeek met 34. Waaksdom, Ulbeswagen, 38 punten. De Redbad Olvert van de Pol zit op 40 punten. De deviatie van Jim de Koopmans op 44 punten. Ik op 44, de Gruddegeert, Wietse Heerschop. En met 53 punten de Utestriët van Gerrit Huisman. Als ik dat nou eens even vertaal in mijn zevenmatige brein, dan kan je eigenlijk zeggen dat de eerste 2 die lezen eruit. Dan heb je een ploegje van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Die strijden, zat nou een beetje oogt om het tweede plekje. Dan heb je een lietse middenmoord van Oorheid Laboren, Raderoek en de Waakdom. Die ben redelijk safe, zo kan je zeggen. En dan ben de nummers 3 tot mijn zegje. Die moeten er wel een beetje op tikken. Ja, daar zit alles nog redelijk dichtbij elkaar. Dus dat is, in alle delen van het klassement is het wel heel interessant. En daar gaan we hem natuurlijk een beetje van op een hechte houden. Om bewijs dat de wedstrijd zich niet vormt. Terwijl we hier zorgen dat we aan de bovenkant van de linie de eerste al een plakje ziekje is het nadriepen toch ik al nog gauw weer het startschot. We krijgen haast nog het 1 minuut zijn. De I-vlaggen hingen druk in, de buitenomregel. Dus die is wel heel belangrijk om in de gaten te houden. We zeggen het bij de trein Warten in de wedstrijd hiervoor ik al. Die zit helemaal onder op een line. Uiteindelijk toch vals. Nou, die komt dan relatief snel nog weer om. Ten eerste word je het net, maar dat waar de vals binnen, dan maar beter daar. Maar het hield wel aan dat het risico, zeker dan op het midden van de line, vrij groot is bij deze procedure. Dus daar zal ik weer een afweging in maken. Eerst maar laat je er al positioneert. En zoals je weet, mensen, start je bij eigenlijk je eigen scheidsrechter. Ben je te betiert, dan heeft het comité de service om een aantal wedstrijdjes op jouw nummer te tonen. Van degene die te betiert binnen. Je bent het altijd nog zelf. Goed bekend dat jou het binnen. En dan, dat is voor eigen interpretatie. De laatste minuut is ingekomen, vlag eerst naar beneden. Ja, de laatste minuut. En dan is het nieuwsgierig waar het veld zich verdeelt. Het liep het redelijk bovenin en in de midden druk te wijzen. Dus zul je de ST rugzienbeeld die toch wel giet voor een positionering aan de onderkant van de line. En er komt nog in, dat is de Utrecht, denk ik, die daar ik nog komt. Maar het liep het redelijk druk en vol te wijzen al bovenin. Je zit al een aantal echt wel redelijk dicht bij de line. Dan krijg je hier de eerste Martens links in beeld. Daar lees ik een peer al, maar die scoort helemaal los. Dus die leest op een slagbank. Als er iemand onderop komt, die scoort ook weer de Sjaak. De ST is ik aardig voorlijk. Goed, ik krijg even de vraag wat de afstand dat de line is. Dat ik heb bij deze beantwoorden dat de ST dat net hel inkeert. Die liep het sowieso altijd hier te wijzen. Dan denk ik even wat er nou komt. Is het telbaar of we dat een algehele valse start? Ik denk toch dat er 2 schotten erachteraan. Dat is een algehele valse start. Ja. Dan wie in ieder geval de groep bovenin en onderin de ST wat wijzer Schenkoen. Dus dan weer toch wat te roppig. Ja, en vers de comité is dat natuurlijk een dingetje. Hè? Als een aantal skippen liek bij die voor het startskip alternatief binnen, die belemmeren het veld op de scherm.
Dat geldt natuurlijk, ik vind contraskipke. Derde peer binnen onder Berliner, die ik de betiert binnen, dan weet je eigenlijk net meer in de midden wie er al gaat zitten. En dan denk ik dat het comité al jaren bepaalt om hem al geheel te doen. Want zij doen zich gewoon net meer. Het zicht is belemmerend. Ja, en wat opvallend is dat ze bij het skip vrij heeg voet komen. Dus ik kan wel eens heel goed herkennen dat ze de pin net nog een stukje omheen brengen. Ja. Want de bobbesten die daar op bakboord voet zielden, per seconde nijden staat, die hem net al wel, zeker ten opzichte van de onderstel, van veel vrij heeg. Dus hoe betekent herkennen dat je daar nog wat met dwang in. Maar dat... Wie natuurlijk ik de verwachting, hè. Die wind die gaat, om het samen te zitten, wat naar rechts. Hè. Die gaat zeg maar van west naar eventueel noordwest. Dan gaat er rechts om. Dus het lijkt het nou eigenlijk al een beetje dat er daar in tros zit. En dan, als dat zou gebeuren, dan is het plakje bij het skip wordt aantrekkelijk. Dus om dat weer op te lossen, kan je de pinend omheen brengen. En zodat lees je die weer heeks op de wienrichting. Zodat het weer voor iedereen een dynamisch gebeuren is. En dat net hier kant bevoordeeld wordt. En als er dan echt helemaal terug gaat naar rechts, bij wijze van, dan zou je als comité versus met een hele baan in zijn totaliteit weer verliezen. Ja, want toen zit je in een hoekje. Hè. De baai is een beetje rechthoekig. Dus hoe meer die trok draait, hoe sneller het wedstrijdwetter wordt. Dus dan op een gegeven moment zit je, ik vond een beetje shock en klem in die zin. Maar goed, daar houden ze rekening mee. Terwijl het 4 minuten zijn alweer Johan is. Zullen wij ergens met een eeghoeken. Oftewel, we zitten binnen binnen 4 minuten, al bijna het 4 minuten zijn. Even nieuwsgierig wat voor vlaggen erbij komt. We hebben hier keurig even in beeld. Zoen ze misschien weer de I-vlaggen of zoen ze al de U-vlaggen er eens even in hingen. En U is nog een wapen tussen de zwarte vlag en de I-vlaggen in. Als de I-vlag is buiten omregeld, dat het is min of meer nog wel bekend. De U-vlaggen, dan had je dan te betiert binnen. Dan Mayo alleen nog naar mij waar mijn algehele valse staat. De zwarte vlag ben je dan betierd. En volgt eventueel algeheel, dan ben je de Sjaak, want dan maak je deze wedstrijd net meer van start. Dat geldt alleen nog bij een zwarte vlag, hè? Ja. Dat is bij de zwarte vlag. Dus ja, dat is wel, dat is wel iets om in de gaten te houden, dat soort dingen. Want dan is de straf redelijk heeg. Ja. Op het eigen licht vergrijp. En daar moet je toch wel rekening mee houden. Dat op deze manier. Maar goed, het is net een aandag. We hebben de I-vlag hebben sjoer. Dus die hing het er nog gewoon in. Dus we hebben dezelfde procedure. Krijg een schrek. Ja. Binnen je minuut, maar je net door de lijnen. Is het wel zaad, dan moet je zien dat je buitenom de lijnen weer omkomen. Zul je hoe stuurboordvarende skippen met klapperende zeilen en wat remmen. Ja, zo natuurlijk dat de klassementsleaders net heel dichtbij elkaar te zitten. De Jester Mars zit redelijk in de buurt van het startskip. En de sterke Jerke komt eigenlijk een beetje gekrekt van de pin bij. Dus die hebben toch de beide klassementsleaders, om het zo maar te zeggen, die hebben toch eigenlijk een verschillende tactiek. Kun je nou eigenlijk al een beetje zien. Dat is logisch, wij elkaar, het is nog geen laatste tijd. Er zal haast tussen hun en een bepaalde strijd komen, maar die stel je mooi uit de laatste tijd. Ja. Je moet er nou eigenlijk voor jezelf ervaren, je eigen kansen dwingen en gewoon je eigen wedstrijd varen. Komt er dus een moment in de cruiserak of een situatie dat je misschien eens even een hele stukje delen kennen. Nou, dat is ook het net litten. Maar eerst geen goede futten komen en dan komt plan B gewoon. Ja, terwijl de timer mooi terugrent onder in beeld. En wij denk ik nou nog 12 minuten hebben. Dus ik dat de makkelijker in beeld aan de rechterkant zich wel langzaam positioneren. De skippen willen natuurlijk altijd op bakboord op de startlinie liggen, omdat dat de kant is bij de meeste rugten. Ja. Je in principe altijd op het bakboord fut en tenzij je uitzonderingen op de regel heeft, dan die kan hele mooie stuurboord staat zien. Ja, dat wordt erop. En dat komt omdat het vrij druk werd bij de skip. Er zijn een aantal jongens die van bovenaf de
start aanvliegen willen. En dat hebben we ook keurig in beeld. En je hebt de Koopmans wil de draai er al in zetten. Er zit geredigeerd Steve onder. Ja. En dan zullen we toch op hun zal is het zo, maar de scoort me los dat er toch ik wel aardig bovenin wel lijkt. Nog steeds, zomaar aan de wimpels. En de ST, Kate Guishen, die waait helemaal naar rechts. Laatste minuut. We zijn benieuwd. Heel benieuwd, want het is altijd zo duidelijk nog weer bovenin leidt. Zo ik er net verschrikkelijk van opzien dat ze mijn toch wel weer wat opnaaien er bovenop Lien. Of ze zijn mooi voorzichtig en ze komen alle keer in hetzelfde treintje. Ik denk dat het vanuit de lucht nog mooi te zien is, dat we daar een mooi uitzicht van krijgen kennen. Maar het is een prachtig beeld denk ik om te zien. Ja, je weet ik hoe druk het is. En daar moet iedereen een plakje zien te vinden. Ik heb een heel mooi de line zien. Ik zeg even in een split second dat die Wien, die vlag op de startskip, die staat er al redelijk dwars op. Het is de startskip, hè? Ja. En dit wordt Streetbrug giet al. Deze keer wel weer opschroeien als vals. Jim de Koopmans giet al. Jeste Mar zeker al. Die giet al vol gas uit de line hier. Zit dan zie je boven het startskip. Jeste Mar die ziet er gewoon helemaal terug in. Hè. Dan is het voor hun te hopen dat het hier bij bloeit. Op die site op die dit is hartstikke best. Ik denk dat ze hem op individueel gooien. Soortje. Of ze met het net goed zijn kent hebben. Soortje. Ik ken nog niks. Ja, 2 keer. Zo, make er heen je. Dan hebben we eerst maar... Het er mazzel. Het er mazzel, ja. Want die ik denk op een seconde of 10 verder staat al hoe de line. Die het op die dat is wel... Als je er dan toch lezen en zorgen dat het misgiet. Dan schakelt er op die terug om met buitenom rond te kennen. Ja, maar voor hetzelfde, Jens. Nou, voor hetzelfde hier deed ik met een 2 of jouw badges. De regel geweest. Alleen het comité heeft het net aan door op een of andere manier. Dat is wel link. Wat het comité nou even dwammen, dat die pinhand, die moeten een heel eind omheen brengen. Want oors hebben dit aast nog een paar keer. De kant van het startskip is zodanig verdelig dat iedereen erheen gaat. En er kan maar 1 of 2 goede fit komen. En de rest is eigenlijk de sjaak, of de petit, of shit aan elkaar vast. Dus wat dat betreft, ja, dat is, die moet er eigenlijk even een beetje rug erin. Zo heel fijn wezen. Terwijl we op het startskip zorgen dat de reerde cilinder naar beneden gong is. Dat kan 2 dingen betekenen. Of we gaan met het hele kakje omvaren. Hier mooi in beeld. We beginnen verplaatsen omdat die wieners dusdanig terugdraait dat er op deze manier net een mooie baning te lezen is. Dan met het hele startskip, maar ik de bovenboeien op nij positioneerd worden om daar een rug in de wiens cruiserak van te meiden. Of we gaan heel simpel naar een oren baan. Type, zo kennen. Het is natuurlijk zo, hoe meer, wat ik al zei, hè, hoe meer de Noordwest wordt, hoe lastiger het de Oppendelbaan erin te krijgen is. Omdat het, de baan zodanig van vorm is dat het rechthoekig is en langer dan breed. Dus dan wordt het, dan hebben we haast geen ruimte meer om op een gegeven moment om onderin in afval die gate te pakken. Dus dat zou we rustig even afwachten. Ik zie nog steeds dat die vlaggen vrij links waaien, dus dan komt de wind van boven. En die ben, dus zullen we dit heel duidelijk even. En neem maar aan dat het schip in de wind leidt. Nou ja, dan zul je nog steeds dat die vlagjes wat onder een bepaalde hoek staan. Ja, dat is wel mooi om te zien, hè, dat je met die vlaggen, hè, met de touwtjes zich leidend in. Daar, hier is het helemaal mooi in beeld. Zodra ze in een bepaalde hoek op het startschip staan, dan terwijl de boeien in ieder geval de startboeien eraf en in wordt, of juist eruit helpen, dan gaan we dat even volgen. Maar vooralsnog is het misschien wel even prima om dat even rustig uit te wachten. En als er iets bekend is en er gebeurt wel wat, dan kom ik heel graag weer even bij een bron.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roenrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Beste joggers en harkers, we zitten alweer in de laatste 4 minuten voor de start. De baan is wijzigen. We zien een Olympische baan linksom. Kim aan de rode vlaggen. En de hele baan is een beetje verlijnd, omdat de wind inderdaad wat naar het noordwesten gaan is. En de Olympische baan voor de goede orde is de driehoeklus. Dus wij bovenboei, dan gaan we rondwien naar boei 2 naar de zietboei. Dan gaan we naar de onderboei nummer 3. En dan hebben we een cruiserak. En dan gaan we net weer naar de zietboei. Maar vanuit de bovenboei direct naar de onderboei. Zo varen we dus eerst een driehoek. Dan een lus, dan weer een driehoek. Etcetera. Hier een mooi beeld. Oorsom. Maar dan weer Krekkelsom. Oorsom. Ja. Hey, met linksom. Je kent alle kaarten, je kan haast wel gek worden van alle varianten. Maar dat jouw niks. Wel is het uit. Het is linksom. Ja. En dan geven we haast dus toch weer kleermeidje. We starten bij mij de I-vlag. Die ging het er weer in de buitenomregel. Dus nog geen extra dreigementen met oren vlaggen. Dit is de juiste baan, by the way. Ja. Linksom. Eerst naar Ingen en dan naar 2, dat is het Romwinse Rak. Dan weer Gijpen, Romwin naar Trijen. En dan is derde het volgende cruiserak weer tussen Trijen en Ingen. En dan gaan we van Ingen naar Trijen. En daarna weer de Trijenhoek. Juist. Goed, nou ja, dan is het, even ik weer even, jij er al even een stukje focus aan. Je leest er toch even uit. We zeggen bij de Go, waar onder andere nog even een orenvakker op zetten in de tussentijd. Ze hebben binnen tot nog wel wat wijzigingen geweest, denk ik, aan de setup. Want het begint ik wat harder te waaien, hebben we krijgen buiten. Het is maar krijg even nogmaals wel wat krijg ik zijn wij op voet gaan. En wat je willen en wij in de tab willen. Dus dat is even een stressmoment voor eventuele keuzes. Ja, in diezelfde run heb misschien de Go ik nog wel wat met de rakbandjes dienen. Dat zijn de touwtjes in het voorlijk van het zeil die om mijn mast in zitten. En daar kan ik nog een stukje vormgeving in Jaan van het zeil. Ik kent wat vlakkermeidje of ik kent wat ballermeidje. Misschien hebben ze dat vind ik wel even meegenomen. Wij zorgen op het skip dat er nooit in de laatste minuut komen. De I-vlag gaat naar beneden, dus dan zal we zien hoe iedereen leidt. Ik ben benieuwd wie het beste uit deze toch wel onverwachte pauzekom is. Ik heb haast mooi van boven nou ook even zien op een line hoe dat zich tot elkaar verhoudt. Wie leidt waar en waar gaan we heen. Dat is natuurlijk altijd wel even interessant om dat in beeld te krijgen. Jere Jester Maarleidt aan de hege kant hebben zien bij het skip. Ja. En daar leidt de sterke Jerke vlak naast. Dat is wel nieuwsgierig. Nummer 1 en 2 van het klassement. Die hier toch naast elkaar te lezen. Dan is zo weer rugs van. Hier mooi in beeld. We hebben ondertussen, ik ook bijna maar 10 seconden. Ja. Hier begint ze al te zien. De set, Ulbe Zwaga. Ligt het scherp voor de redbad in de midden. Aan de onderkant van de line de Ora uit Labora. En daar het schot. En dan is het even nou wacht zien wat er gebeurt. Vooralsnog is het een schone lijn. En met vooralsnog hoe ik die wel bevestigen. Want er komt niks achteraan. Dat is mooi. Dus dan hebben we fut. Eigenlijk is dat mooi voor iedereen, want dan heb je geen onverwachte dingen vanuit de startlinie. En we zien een mooie kiellinie, alle keer op bakboord. En we zien de redbad mooi fut in de midden. Kijk ik heel mooi zien op dit shot. Die pakt hem heel heeg op. Terwijl de papier al fut draait door het stuurboord. Die heeft er waarschijnlijk ergens onderuit zakken. Die kiest voor de stuurboordklap. Evenals de Eeltje-baasman. Ja. Die redbad is mooi fut. Jim de Koopmans ik. We zien toch wel een beetje dezelfde verhoudingen, denk ik, qua positie op de startlinie als in Jedder in de B-klasse. Ik denk dat de middelste / bovenste helft heel goed fut is. Zul je links in beeld Jim de Koopmans ik. Die had hem ook bakboord nog beter als, hem heel best. Als de redbad. Dus die hebben daar hartstikke best. Dus dat liep het vanuit hun positie hartstikke mooi. Ja, en er zit die jonge Jasper achter en die hebben hem gewoon goed. En sterke Jerke had hem hier natuurlijk heel mooi bovenin. Die had alle vrijheid, dus die is mooi fut. En die had natuurlijk ook zijn concurrent had er onder hem. Dus daar had er een stukje controle over. Kan er altijd even zijn voordeel
mij dwan, wat ik kijk zei. Komt het zo uit om haast iets te dwan, dan kun je er strategisch op inspelen. Links in beeld Jim de Koopmans, terwijl er hem toch heel goed op bakboord heeft, nou kiest voor een stuurboordslag. Die kan ik net helemaal verklaren in eerste instantie. Hij zou er uiteindelijk voor kiezen willen, denk ik, om op stuurboord achter het bopperste groepje langs te komen. En dan in ieder geval op bakboord op de boei weer rond te komen. Maar de jongens hebben dusdanig goeie op bakboord dat het... hij ziet echt wel in een goede haal daar. Dus dat is even een schitterig. Hier zien we de ST. Die kniept de Streetbird er wat uit. Hier helemaal mooi in beeld gebracht. De Streetbird zit wat in de mangel. Die eerste maar daarboven die draait eigenlijk gelijk fut. Dus die kiest fut waar zijn vrijheid in de stuurboordklap. Ja, Streetbird geeft mij. Die moet ik wel, want die beelde les van de ST. Dus die zie ik de rommelklap. Dan komt er nou wel in een bakboord, maar daar zou er veel langs draaien kennen. Hier is een prachtig mooi overzicht. Het is de sterke Jerke die toch enigszins de juiste maar in de gaten houdt, wat wel zijn. Ze draaien beide naar rechts, naar de stuurboord klapt daar. En als je boven het merkteken in je concurrent bloeit, dan doe je dat redelijk verstandig. En beperk je het risico van extreem. En ze rennen goed, dus ze ging gewoon mee. En hier zien we dat mooi in beeld. Linkerkijk zit juist maar ervoor, maar die leidt er wat onder. En sterke Jerke leidt er een aantal meters heger en op dezelfde hichte. Hier mooi in beeld bracht. Alle controle eigenlijk als beste fit boppenien. Nou, ik vind dadelijk de controle waarin de stuurboordslag. Dus die doet voor ons nog hele goede zaken in dit eerste deel richting de bovenboei. We hebben hier vooraan in beeld het schip, het controleschip van de IFKS, jongen. Jouwt ik aan dat de vlaggen die daar aan boord hingen mooi strak staan. Dus het is een prachtig mooi windje. En als ik me net vergis, dan is die azen, de bakboordklap, die is net heel verkeerd. Als ik het aan die vlagjes zo van wallen. En dat is, nou ja, ik wens even een groepje wat helemaal naar links giet. En dan zat hij een raderhoek. Ik mooi fut. Ja. Het mooi vrijheid leidt dan boven de linie van de sterke Jerke. Dus die kan hem lekker erin letten. En dan zie ik Jimte, die valt er nou helemaal onderuit. Dus die met nou wat inleveren naar zijn fantastisch mooie start. Daar wil de sterke Jerke nou indraait. Ja, hier liep het wat minder druk te staan hoe deze kant. Want je ziet rechts in beeld het groepje met de Go en de Redbad al komen. Die had toch iets meer van de boppenkant van de maar liep het wel qua wien. Dus de boppen de ST nog komen. Dus die hebben misschien nog wel een iets mooier plakje. Dan is het voor hun de vraag, kunnen ze daar op een vrij moment nog voordraaien, de ja of de nee. Ik denk in het geval van de ST dat lukken moet. Dan is het wel even belangrijk als zij al op de lijn van de boei liggen en kunnen ze dat helje, ja of nee. De boei hier links in beeld. Dan komt dus de Ora uit Labora nog helemaal van Boppenhouw. Terwijl de ST een aardige dikke vlaag erin. Aardige dikke strikken erin krijgt. En die en draait die hem hier. nou ja, dat wordt nog krap zat, ja. Zo voor de man wel weer even een mooie opstekker wijzen. Die ben al eerder twakke treden geweest. Daarna twakke Jochen en juist er een vijfde plak. Dus mochten die dit redden. En dit, nou wordt het interessant. Nou krijgen we hier drie schippen op stuurboord bij de bovenboei. Nou, daar is weinig dat geen rond te haasten. Want alles komt met een aardige snelheid. En dan komt de Ora uit Labora. Ik nog rechts in beeld. Dat met mij zien fjouweren nog ergens tussen centen komen. Ja, dat wordt wel de crux van deze wedstrijd van het eerste stukje. De Emanuel giet ervoor. De ST die giet hem bij een opzitter van. Sterke Jerke consolideert mooi op 2. Die zullen misschien nog wat doorheen herinneren. En dan giet Ulbe daar nog bij tussen. En dan zal de Ora uit Labora daar ik nog bij tussen gaan. Dit wordt een chaos. Dit komt net voor de heren. Ik kan het net doorzissen. Dit is, je kan net op stuurboord hier tussen komen en dan nou, ze rijdt ze elkaar net. Die worden uit Labora, die zitten dan krijg tussen toch? En Ulbe die valt hier... Dan ben ik benieuwd wat hier als wat voor vlaggen hier uitkomen. De Redbad had het mooi vrij vinden. En dan komt juist de maat hier bovenlangs. Geen risico, rond de hoornd en de bovendel. En je zorgt dat het leert. Schoonheid en gewoon zo'n in een inderhonde rondje op mijn bovenboei.
Daar zult toch ik een aantal vlaggen uitrollen, neem ik aan. Al lijkt het gevaarlijk stil, hè, derde. Ja, en joggen wij net. Maar ik kan mij net voorstellen dat dit zonder straffen uitkomt. En als je boven in beeld nog Wietse Heerskop, die ik op stuurbord tussenkomt. Die is in mijn eigen ik vierstel met draaien. Voor het bakboordschip wat er nog aankomt. Dat liep het mij ik net helemaal te kennen. Of dat redt hem correct. Het is riskant alweer. En het zijn wel je komt op stuurbord op een bovenboei aan. Dus het is ook zo riskant om daarbij te komen. Er lijkt nog een onder dat er binnen maken is. Ja, die kennen dat helje. Nee. Die kennen dat helje, dus die moeten af een keer door de wien, maar dat kennen ze net, want er komt daar nog een bakboordschip aan en dan wordt het een hele lange opzitter. Dat wordt ook al een hele uitdaging. Dan hebben we het jaren vanmorgen misschien in de B-klasse al even een aantal momenten gaan hier dat je jezelf soms in de voeken zielen. Dit ben ik van die momenten. Je komt op het allerlaatst bij een boei aan. Het zij hoe stuurbord, het zij met een opzitter. Je hebt nog wel een gangje, Jens, hè? Zeker, alleen nog je jedere positionering is daar ben ik het helemaal mee belangrijk. Alleen als er vrij bloeit van de tonnen, dan redt er hem enigszins nog zelf. Ja, dan ben je helemaal de sjaak. Dan moet je nou een rondje draaien en dan ben je Steve lezen. Nou ik trouwens. Ja, dan weer het 41e eerste boeironding. Nou, dan is het misschien, terwijl hoe enerverend het bij de bovenboei is, wordt het liek enerverend denk ik bij deze guyboei. Want dan komen we weer bij het speeltje wie leidt boord aan boord bij wie. Prachtig om te signeren. Ja. Dan, wie leidt er, want dit leidt alle keer in het verlengde, Nijsmekoor. Dus even opzommend, we met daar zijn linksom. De ST heeft in ieder geval de binnenkant. De sterke Jerke, die heeft de buitenkant. Daarachter leidt ik in. Die is redelijk vrij, maar dan hebben we de redbad en we zullen links in beeld de sweetboardjes die ik al langs die denk hier is de red. Ja. Popcorn op schoot en daar gaan we. De Maat positioneert zich ik al wat meer. Dat is wel aan de bovenkant. Dus die giet net voor de binnenkant boeien. Nee, dit is een lastige situatie. Maar ik heb misschien de hoop dat er nog ergens tussen komt. Want de ST die houdt leeg aan, maar oh wee, dat is gevaarlijk. Hè, want de wien komt schuin van achteren. En als je leider van Ian hebt, dan is de volgende de Gauw hinnen. Dit is even tricky om te doen, om de goede dingen nou even te doen, in het geval van de ST. Want voor de duidelijkheid, je positioneer je aan de binnenkant boeien op links, terwijl de wien van rechts komt. Dat is helemaal de crux van het verhaal. En dus alle skippen boven je, die hebben in principe pakken die jouw wien fut, terwijl je eigenlijk wel als binnenkant eromheen willen. Sterke Jerke giet bij mij omheen. Ja. Die giet bij mij omheen. Dus het staven vreemde romte en krijgt er ik. Ja. En dit is een heel mooi shot. Als we deze boeironding zo wat hier harder kennen, dan hebben we het prachtig. Want sterke Jerke, een gigantische bocht eromheen. Ja. En dit is heel gunstig voor de ST. Ja. Die kan vrij gijpen en dan heeft de vrije wien vanuit de linkerkant. En dan kennen we een gatmeetje. Ja, hier komt de sterke Jerke, dus helemaal in de buitenbocht. Dan zou je misschien wel een vraagteken dat er nog een paar binnen die denken, hé, daar koe ik kan wel eens even een beetje tussen. Dat liep het hier in eerste instantie net te gebeuren. Gelukkig maar. Maar alles, het hele soortje moet eromheen. Hè. En reken er maar op dat iedereen met een maximale buitenbocht waarschijnlijk kom je hier nog. Silas had Jerk hier voor op de sterke Jerke Godmeidje. Die hebben natuurlijk hele horen belangen. En het is natuurlijk heel nieuwsgierig wat je rug komt om het hoekje. Ja. En er komt Ulbeek nog. Ja. Ja. Nou, dan gaat het hier over de protestvlag al bij aan boord van de Ora uit Labora. En dan is het in ieder geval juist maar de rust. Pak de rust. Ja, en die moet eigenlijk zo gauw mogelijk het gatwet dichtvaren omheen. Dan heeft hij net zo heel veel last, hè? Als hij gewoon aansluiten kan hierboven. Nee. Dan valt dat naar mij. Sjogger zo'n buitenbocht in man maken, meidje, hè? De go. Fluitje. Vlaggen, ja. Waaksdom, Jerk. Jerk dit doen? Of is het Sien maar? Nou. Dit heb ik net goed gekend. Er wordt wel praten tussen umpire en Jestemar. Ja, Jens. Oh. Links die en dat. Deze kan ik net helemaal verklaren, ik heel eerlijk ben. Maar goed, het bloed ik lastig om het voor u helemaal
te zien daar. Maar zoals je, hoe chaos het bij zijn geit boeien wordt. Wie heeft zijn ruchten, wie neemt zijn ruchten. Hier is ik alweer bijna op elkaar. En daarom is ze blij hè, bij de opendelbaan. Dan heb je dit soort gevallen net. En dan gaat de held gaat rechts en dan wordt de held naar links. En dit is helemaal links in beeld hier, de Go-Ik. Die zoekt er helemaal. Ja. Ja, je heeft wel alleen maar slachtoffers, jongens. En het allerergste is nog, Jester, maar probeert je een rondje meidje, maar die kent de ronde net aan meidje. Nee, je moet 360 graden draaien, Jens, hè? Ja, volledige ronde, dus... Je hebt hem op het stuurbord inzetten, dus hij moet weer op het stuurbord uitkomen. Dan pas heeft hij zijn hele straf nou. Ik ben bang dat hij achteraansluiting gaat. Als hij daar in alle vrijheid nog een strafronde meidje moet, dan... Terwijl we zorgen dat de waaksdom hier een strafronde maakt het midden in beeld. Die moet in zijn strafronde wil iedereen vrijvaren. Dus dat is ik wel een gewaagde. En we zijn het, hè, de ST en de sterke jerken. Vrijheid, blijheid. Ja. Mij hoor ik communiceert, jongen, godmeidje. Eerst wegwezen. Eerst wegwezen. En ik heb wel letterlijk nog wel zien hoe we mij eruit komen. Maar en je zorgt het hè, met deze baan. Het wordt dan eigenlijk verschrikkelijk uitgekend trokken. En dat, dat is omdat er gewoon te weinig rond is voor al die schepen. En dan kijk jongen, wat er dan gebeurt kan bij zijn tonnen. En er binnen een paar die binnen blij van worden. En de rest is, die heeft er gewoon verschrikkelijk veel nadeel van hem. Ja, dat is nou de Go, zo stik helemaal rechts. Wow, die met helemaal de buitenbocht om. Die met haar nog een keer buitenbocht, want dat is met de volgende tonic. Bakboord ronde. Die zit helemaal onder het veld. Misschien een gelukje dat het hele zaakje op me kunnen doen, dat hij dat achter deel kan. Maar je wil er in principe net zitten waar er nou zit. Terwijl de eerste 12 draaien. We zoeken nog even in de herhaling. Dan komt Ulbe. Dan komt Ulbe. En dan is de vraag natuurlijk... Ulbe heeft hier uiteindelijk een penalty gekregen, maar Jester maar ik. En van wie heeft Jester maar hem dan gekregen? Dat is mij even een vraag. Dat is misschien in de situatie dat men de redbaat geweest. Zo krijg je, die leidt onder dat die toch de rug niet. Maar als we over één grote verliezer in deze guideboei spreken kennen, is het toch Jester maar die van een... via de 5e bovenboeironding waarschijnlijk aardig achter in het veld achteraan sluiten mij. Klopt. Nou hier er nog geen uittrek, maar ik denk dat er hem liever ik nog even uitstelt hier. Nee, dat is helemaal juist. En dat is natuurlijk koorden op de molen van de jongens van Sterke Jerken. Die varen mooi op het tweede plakje achter de ST. En die kennen dat rustig eens in begin. Die hoeven net aan te vallen, want die doen voor het klassement natuurlijk hele goede zaken. Hè? Maar klaar, het is eerst maar eens even zien hoe dat werkt met deze tonnen. De Graustus. Hier is het alweer iets makkelijker positioneren, omdat je weer uit een hele hoge hoeken komen. Nou, met dit daar kan wel, er komen nog een aantal echt wel van boven. Die zult er ik tussen moeten, de ja of de nee. Nou ja, dat is weer even voor latere zorg. Maar in ieder geval is het wel... hebben we wel 2 koprenners die er, denk ik, mij een beetje rond Aasten wel uitrennen gaan. En dat binnen de ST op 1 en de sterke Jerk op 2. Ja, hij is erop al omheen, maar dat doet hem haast op de kont. Er komt Wietse Heerskop nog tussen. Wietse en dan zit de Go, dus wat al zei, die zit helemaal in de buitenbocht. Ja. Die komt nog een keer in de buitenbocht. Ja. Daar komt de Streetbird, die heeft hetzelfde. Wietse Heerskop die draait fut. Die kent gelukkig fut. En dat is een verstandige keuze. Ulbe komt er onderuit. Nou, dat ken ik maar krek. Ja, daar kom ik gewoon waardeloos uit, jongens, met z'n al. Ja, dat zit ik, hè. Dan binnen een heleboel verliezers met zo'n baan. En dan... Wietse Heerskop... die zet hem in. Die giet fut, hè? Oerbakboord, ronde. Ik zou denken, dit gevecht hier, daar kom ik net uit. Nou, en wat gebeurt er met Jemte, jongens? Hier komt de Go. Maar is de Go volwaardig op bakboord? Dat is de vraag. Ik denk het net. Die is net een volwaardig hoe start maken uit mijn hollen. Bijna net vol. Dus dan is het een leuke actie, maar dan zit je niks meer op. En hier de ST, hè? Vrij bovenin. Ja.
dikke bries, Oret Labora gaat dezelfde kant op naar het strand. En dan Oebak wordt die lange haal naar die boei daar. Dat ben ze mooi, hè? Daar komt er weer bij. Vooral als je nog een beetje terugdraait naar het noordwesten, dan heb je hem heerlijk vanuit het strand, vanuit het strandgemaal. En dan is vegen. Dat ik een bak wien, meer dan de rest. Dus die jongens zitten er lekker op. De Starmers. Hier is alleen nog de vraag of ze de boei helling gaan. Of wij dit sasjogen wordt dat nog een kluifje. Maar goed. Dat is nog een klapje, hè? De wimpels die er worden redelijk rom op jou, hè? Ja, zo is het. Ons geven de giert, hoe rommen de vlaag. We hebben teruggegeven met een beetje delsturen, maar zij hebben hier heerlijk de romte. Stel dat ze me niet een keer helje kennen, dan is het echt los van Geeften. Ja, dan is het los. Dan is het gaat wel maken. Komt nog een keer een romme vlaag in, beschut Jerik. Ja. Dat zou ik redelijk richting de lijn van de boei gaan, denk ik. En nogmaals, als je dat in één keer helje, ja, dan ben je koopman. Want dan zoeken we in theorie met dan de sterke Jerken naar 2 keer ree. Nou ja, dan heeft het God wel makkelijk. Maar ik denk dat er nog kluif heeft om te kennen, ja. Dus dat is het. Ja. Het is natuurlijk voor hun wel, nogmaals, goed mooi wij zijn in één keer helje. En ervan uitgaande dat die wien misschien een beetje nog rommelt, dat zoest. Ze dat je hem haast in één keer helje kennen. Je ziet het mooi in beeld. Komt een heel lijn, hè? Komt een heel lijn, maar nog vind ik wel dat de vlaggen hier... Iets in voordeel wapperen. Wel, ik kan iets in voordeel wapperen inderdaad. Dus dat zou betekenen dat er een nog wat rommel krijgt. Dat zo van de skippen daarachter ik. Ja. Die zitten echt in een klimmende strook. En met dit shot kan je het mooi zien. Als er verliest op een wal, op de achtergrond, van de industrieterrein van Lemmer, kan je het mooi zien. Gaat hij naar rechts of gaat hij naar links? Nou, hij gaat een hele beetje naar rechts. Dat houdt hij nou dat er wat minder heeft. Terwijl er hem toch op een wimpel vrij rom heeft. Ja. En dan, maar het huis alle romte. Ken ik nou rustig een liedshaaltje doen. Maar liever net. En daarachter zullen we inderdaad, helemaal links van de Lemse Toer, van de Roomse Sjerken, maar ik denk hoe ze is, daar is hem nog beter. En dan zie ik gewoon een donkere strook op het wetter. Daar is ik echt druk. En sommige keer is ik een beetje schever dan de rest. Dus die hebben hem helemaal best er. Nog eens een keer. Ja, helemaal prima. Dan gaat de ST hem dus net hel in één keer. Nee. Sterke Jerken sowieso net, maar die ben jij er al draait. Oret Labora ben ik kritisch. Maar krijg hem ik rom, jongens. Ja. Hoppakee. Deze is heerlijk. Ja. En de redbaat die zal hem helden. En de Oret Labora had het absoluut vol. Dan is dit toch wel de hoeken waarin er een aantal duidelijke scheidingen komen, denk ik. Ja, achter Oret Labora kan je hem direct de Jester Mars zien. Die komt daar nou achterbij. Die wil de staven de draai inzetten, het boestuurwoord. En de sterke Jerken van Douwjek. Die liggen zo'n beetje op dezelfde line. Heel iets klapje. Ja. En die onderhelpt hem mooi, de ST. Dat hield ik vers ook boeien. Dan kun je hem langzaam wel indraaien. En dan kom je redelijk bij de ton uit. Als je nou de draai inzet wat ze doen. Dan lig je bij het merkteken weer een beetje op koers. Naar beneden in dit geval. Want ik ga nou weer de lus naar beneden gaan. Ja, de loer leidt al op het voordek. Dus die zal haast een instutsen worden. En dan zien we toch dat die hele linkerkant die hier nou aankomt. Ja, die heeft hem heel best. Die heeft hem heel best. Wietse Heerschop komt hier van nou de stuurboordkant nog een keer. Sterke Jerken vind ik dat er hem ik net iets min het, als ik eerlijk ben. Maar die komt erom voor de rest wel langs. Ja. Dus deze 2 man ben normaliter wel aardig vertrokken, denk ik. En dat is toch lekker in zijn baan, want als je een godmeidje kennen, dan moet je het doen. Als je wat ik de Oret Labora er nou aardig uitvalt, dan is dan maar de vraag of hij hem überhaupt hel in giert. Die heeft natuurlijk een beetje les van de sterke Jerken nou. Dus het zou ik kan wel wijzen kennen dat sterke Jerken om die boei komt, dat de Oret Labora even met de skin en bien weer op die het krijgt. Maar sterke Jerken weer op 2, die... heel goede zaak. Die heeft met 2 eentjes, 2 plakjes en een 4. Ja, die maakt het weinig fouten. En dat is klassementsziel. Degene met de minste fouten is die uiteindelijk met de nek in de kras. Terwijl Oret Labora hem toch hel ingiet. Ja. Voor hun een belangrijke
belangrijk plakje. Ja, maar die zijn zien in het klassement. Hè, die zit echt in het middenpeloton. Die zit aan de goede kant. Oh, maar deze die kennen er best bij. De Redbad, die had hetzelfde verhaal, nog meer. Die is in tweetjende. Dus die heeft ook weer vooralsnog hele goede zaken. Maar daarachter de Emmanuel Ikwerk met de eigen op het podium. Doet hij het ik weer knap. Blijft weer op een plakje of 6, zo'n 8. Die heeft wel met zijn schoonheid uitrekenen. Want daar lijkt een eindje voor. Nou. Dat is, er is iemand die zit met de kries onder eten. En ik weet wel wie. Ja, die toch knap. Zit elke keer in de heel mooi in de achtervolgende groep. Elke wedstrijd eigenlijk er heel knap bij. Terwijl Jim hem nog, Jim de Koopmans met de K in cel, die had nog krek een gotje waar er hem tussen frommel je ken. Ja. Dus die sluit ik nog mooi weer aan. Krek erom te nog. En dan zie je toch hè, dat al eigenlijk de 80% komt links in dit geval uit de hoek bij. En daar weet ik het best. Je gaat Emmanuel oer bakboord. Om we nog even waarom kennen, maar dan komt ik aan Annemie schip aan. Dat gaat krek goed. Er komt nog hier nog stuurboord namelijk, dat is de grote pier denk ik. Ja. Dat gaat krek tussen elkaar terug. En dat is ergens waar het risico mij de baan zat dat er nou in leidt. En dan moeten we even zien waar de grote pier... Hinnemut, want ik... Nou, die kennen ergens winnen. Ja, die kennen misschien krek ertussen. Ja. Ik denk dat dat het wordt. Die gaat ertussen terug. Hier achter... Maar die stuurt al op. Het dubbeltje elkaar dit. Hey, hier heb ik al. En dat is net omdat ze elkaar zo aardig vinden, dat ze elkaar begroeten. Strieber heeft een probleem. Ja, die heeft echt een probleem. Ik denk dat iedereen... Want nu krijgen we de opzitter van Wietse Heerskop en die gitaar de grote pierrijtje. En dat kan het missen. Dat kan het missen. Ja, dat zit al aan elkaar de vers, hè. Sterker nog, die zit aan elkaar de vers, hoe je dat? Giet krijg goed, denk ik. Jongen Jasper, daar nog achter. Denk ik. Jongen Jasper, ik werd aardig wat naar voren scharrelen. En dan zie je toch ik dat de go hier... Ja. Voor de Wien, die had ik nog ergens... Die had een gotje van. Het eigenlijk hetzelfde Jim, hè. Die binnen toch goeie tussenuit knepen. Daar wie wil de ruimte. Nou heeft Jester maar hier, nou om het tonnen natuurlijk een hele mooie gelegenheid om voor te grijpen. Ja. En die gaan in principe iedereen die hier haast zoals ik al aan de schoten loeken. Ik word de zaakje hoor. Iedereen die daar helemaal in die buitenbocht zit. Jester maar de loert erin, katste wij zielen. Oké. Als ik gauw mogelijk zijn dat je weer aansluit bij de eerste. Loert alleen nog net clear. Maar wel hoe stuurt wel fut. Helemaal prima. En die wimpel ik zeg maar van de jonge Jasper is in dwarsouw. Dus die wien die komt van links. Je in een elf al bovenin. Dus dan dat is een goede keuze. Hier de Makkemers. Ja, die hebben toch ik hoor. Dan krijgen we een boelpunt. Ja, er zijn nog tweede, maar die hebben al een 11 en een tweetje. Ja. Deze telt zwier mij. Is ze niet... Het is Strier, Gerrit Huisman. Ja. Nou ja, die het laatste. We volgens mij nog één hebben. Ik denk dat dat heel bezwaarlijk met de Waaksdom is. Terwijl we zeggen dat Makkem de Loerte er net voor horen ken. Ja, is helemaal op het voorstaan. Hier is de grondje draait. Dat zal de grote pier wijzen. Ja. Denk ik. Hier de ST, mooi op koers. Ja. De NAC zou er wel één of twee bij kennen. Ik zou het zeggen, nakje er maar wat bij. Ja, ze hebben het liefst. Ze doen het vet. Doen ze dat toch? Ja, nee. Goed, ze gaan grijpen. Ze moeten de boer weer linksom nemen. Dus alles gaat weer links het hoekje om. Ik kan de loert in je lei uit. Hè, aan de kant van het zeil waar de no in komt. Dan kan ze de loert er mooi uit heljen. Alles positioneren. Schoten weer richting aan de mensen staan. Alles weer oprom je. Giet de loert er weer naar achteren. En terwijl dus de ST opsnijdt naar de eerste boei. Komt no om de bovenboei. Op bezwaren met de Waaksdom nog aan. Ja, nou we dan eens even een schuinheen richting het klassement gaan litten. Dan doet de Sterke Jerken natuurlijk uitermate goede zaken. En vooral ik, de vrouwen Jantje, richting het tweede plakje. He,
die stonden vierde. Iemand zien de achterdeeltjebaas. Dus je ziet het in beeld. Dus dat wordt, die liggen ook op kop. Dus die doen hele goede zaken. En Eeltjebaas heeft het lastig. Die kijkt, we zijn de tweetje in zijn minste. Nou leidt er ongeveer weer op dat plekje. Dus dat wordt nog lastiger nog. Maar dat is zo waar. En steed er weer om. Sterke Jerke ik. Die 12 is er nou toch wel een beetje voor, Jens. Ja, ik heb de rest. Kan ik wel ja op zeggen. Ja, nou. Dan is het nou natuurlijk wel eens keerig bij die onderboei. Wie komt waar uit en wie het er zijn rechten en zijn plichten. Prachtig shotje. Want je mooi in beeld. Je ziet de Ora uit Labora, die het de binnenkant boei. En die leidt op bakboord. Verborgen. Oftewel, de redbad. Zit hier redbad erboven? Ja. Die heeft een probleempje. Leidt uw stuurboord verder wie. Nou is dat net een gigantisch probleem, maar uiteindelijk het bakboord vooruit. Dan leid ik in de buitenbocht. Het wat probleem eigenlijk. Ja. En hier gaat Sietse Broers met Giet Gijpen. Die is in de buurt van het merkteken. Dus die neemt ik alle rondte. Mag je dat redelijk zelf bepalen. In half wat geduld opbrengen dat je goed om die tonnen heen te komen. Bij de man het vanmorgen wordt hier. Je wil eigenlijk op koers aan en wien lezen als je bij die tonnen binnen. Dus eigenlijk moet je met de voorbolder bakboord correct net een boei aan tikken. Maar goed, die boeien ken ik wat heen en weer. Dus een meter ertussen is genoeg. Maar pak die hichten. Want je hebt een lang stuurbordklap. En je moet de zien dat je wel in het lijntje bloeien. Want anders ben je de sjaak. Omdat die stuurbordklap gunstig is. En als je op bakboord zoomen, kom je helemaal in het verder wind zoveel terug te wat je absoluut net willen. Dus de zaak, gooi om die tonnen en pakken. Hier zo weer heel mooi Jeste Mar aan de binnenkant van het groepje rugs van hem. Dat is dus bij het positioneren bij die bovenboei direct op begon. De rest ziet nog wat mij elkaar in de mangel en ging wat omheen. Jeste Mar is futgijpt, het de vrijheid pakt en eigenlijk begint hij al de ruchten en de plichten onderling te verdelen. En die zegt, jongens, ik lig hier binnenkant boei. Ik heb in ieder geval op de groep boven me, dat zijn 3 schippen. Ja. En dat zijn toch wedstrijden, want zo moet je direct zien. Die hebben we dan maar weer. Ja. En dan skiet zich toch een groepje koprenners 2. En dan wordt het interessant, want die jimt dat ding, die dingen stakken eruit. Die dingen loert eruit. Dus die is, denk ik, van mening om nog wat omheen te gaan. En dat zo voor de Jeste Mar. Ik ken er net meer achterdeel, dus dan moet er mij. Maar dit wordt even naar serie, hoe dit uitpakt. Hier de go, die dus ik zien voordeel nog het. En dan zul je daar helemaal achter in beeld naar een schipziel. En dan denken, wat is dat? Er komt nog de C-klasse aasten achter deze wedstrijd aan. Dus liet je daar net erop beïnvloeden dat je denkt, wie zielt daar nou en wie is dat? Dat zijn alvast de jongens die nog even inzielen gaan. Hier zo de go. Juist natuurlijk een prachtig tweede plekje behellen. En de jongens hebben toch een mooie opgaande lijn te pakken. Van de 15 naar een 10, van de 6 naar een 6, naar een 2. En nu lezen ze. Nu lezen ze 5, 6. Dan lezen ze 12 voor. En dit is een groep van 4. Dat is een goede trekker, niet? Ja, oké, ja. En dan zullen we... Heel af en toe lukt het. Maar wel de aanvoerder van die groep die nou eromheen komt. Dus we hebben een kopgroep van 2 met de ST en de Sterke Jerke. Hier een groepje met achtervolgers. Ora uit Labora zit erbij. We hebben de Emanuel, de Redbad en de Raderoek. Dan is het weer even wat rustiger. Dan komt de Gritio-bus, de Deviatie. Dan komt het Dwarpje maar dan komt de jonge Jasper. De Strieper zit erbij, denk ik. Zij hebben toch wel wat een opdeling in 3 verschillende vlootjes. Dus je zorgt de meesten dat ze de meesten even omheen sturen om voor de hichten te pakken. En dan weer de bek vol jou om te zeggen dat je in elk geval de hichten hebben van je voorgangers. De strieper zet de bakboordklap in. Die denkt dat geprik en gekniet, dat doe ik net aan mij. Ik jou om de wilde en again richting de Noordoostpolder. Ja, zo Erik, dat de go het in alle vrijheid mooi daar berinnen kan. Hier de jongens van Staveren die alweer in de bakboordsklap zitten. Zo is helemaal mooi als ze hem hebben, hè? Ja. Alle tekeningen op het wetter. Er binnen zwarte plekken. Af te wel wien. En de wimpel waait er dwars op. Dus hij komt er mooi omheen.
En hoe heger je kennen, hoe minder meters als je meidje. Dit is wel zo lekker. Je moet toch elke keer zeggen, als je een beetje kritisch bent, dat ze ik nog wel wat heger aan de wien kennen, hè? Ja. Of net? Of is dat Misschien vertekent het wat, maar als er een vlaag in komt, dan hebben ze hem te pakken. Dus je zon het hard stinken, maar ze zou het zelf wel goed op orde hebben. ja. En, zij kunnen genoeg aan ja, boord. Maar het is natuurlijk wel de grap van de minste meters. Terwijl we hier zorgen dat er hem de sterke jerk even op een kop draait. Ja. Leuk dat je hem op je aanvallen, maar wij verdedigen een mooi plakje. Wij bloeien de bomen lezen. Ja, heel goed. Afdwingen dat het joert in ieder geval voor hun net mogelijk is. En dat wordt net zoals dat het net gebeurt, maar ik heb wel het idee dat ze er wel wat dichterbij komen binnen. Maar goed, ze zijn in ieder geval los met z'n tweeën. En dat is wat ze, dat komt heel mooi op het shot bij de eerste benedenboeisje. Ja. Dat je echt zien kan zeggen van, hé jongens, we zijn los met z'n tweeën. Laten we zorgen dat we een gap meidje. Dan kunnen we later in de wedstrijd nog wel zien hoe we met elkaar uitkomen. Maar we gaan het nou net alle keer avonturen. Nee, en je zo'n Sisse, de ST, je kent hem haast wel hel. Je hebt het zeggen daarachter in het vorige shot dat de Ora die hier maar heel rom in op bak wordt. En die is al een tientje achter hun del. Dus wij zoals je hoe 4 op 7 gaan. Misschien de sterke jerken haast nog wel eerst gaat. Nee. Toch net. Hier, ik weet dat de druk minder wordt. Hè. Het vakje van de sterke jerken komt ik in, die draait nou ik al. Ja, maar die draait nou eigenlijk in de leiter van ST. Dus dat, die ST-jongens kennen gewoon full power naar die bovenste tonneta. En die kan eventueel, als het kan, een heel iets knikje in het zaakje. Dat je tussen, dan kan je de sterke jerken nou een beetje smartere wien. Ja, zomaar wat ze doen. Ze doen het nou exact op dit moment. Hier hebben ze heel veel druk. Je hebt een frisse vlaag wien van het zomerwaar wij. En het is hier alle gewien en je kent het nou heel mooi zien. Maar ze hebben... Beetje moesield. Rommoesield uit het station, want de achterste lijn met de Redbad en de Emmanuel, die komen toch niet aan de winstlijn. Ja. We hebben natuurlijk de positie van de boei net. Nee, dat is zo correct zit het. Het zou fijn weten dat we in ditzelfde shot even de tonnen er nog in krijgen. Maar ik weet niet dat het technisch mogelijk is. Maar dan hebben we een goed beeld. Ja, dan komt hij langzaam rechts in beeld. Zoek Tinkenhuis. Dus de Jerkenshield wordt de minste meet. Ze hebben echt Rommoesield. Ja. De wimpels die er zo wat heel wien op. Ja. En dan zul je het op snelheid wel redden, maar ik denk wel dat hier mij een godje tegengiet. Ja, je jou hier een beetje fut. En ze kennen het misschien als zaakje een beetje pleegje. Dat zij het heel moeilijk krijgen. Sterke jerken krijgen hem minder. Ja. Nou. Dus dat dat zoeken, dit is interessant. Ja. En als ze slim en dan gooien ze nog meer de bek vol. Want dan heeft de sterke jerken er nog meer les van. Fietsen maar helemaal naar die tonneta. En dan kan ik nog wel een beetje omheen letten. Maar let het er maar even vullen. Voor Bora gaat ik al daarachter. Sterke jerken die zal haast niet kan kijken. Ja. En de gieter al. Dit is bingo voor de ST. Dan is het toch, nou ja. Maar je net over. Maar dan had de omstandigheden correct mij. Absoluut. En hij had even dat de roer hinneteert, mijn gankje en hun dwongen. Ja, dan moest op een gegeven moment in het geval van sterke jerken moest Eide voor yield kiezen. En dom een klap boven het veld. Als zij tweede worden, doen ze natuurlijk hele goede zaken. Ja. En die ST die maakt het een god. Die is op de brommer. Ja. En dan is dus het, hebben we het van de week al even gehad, het soms lonende verhaal van iets oesielen. Dan is dit een mooi voorbeeld. Hè? Want je soms zegt, god jongens, je hebt hem romoesield. Maar omdat je dus daarmee een oor, ik nou de les jouw van Jo vuile wien. En hij wordt iets minder op de vloer achter je. Ja, dan heb je op een gegeven moment iets oer. En mijn scootje iets oer hebben is net altijd min. Nee, is bingo. Massa is kassa. Ja. En dan, en wat een gat. Ja, weet je. Dan ben je fut. En nu hebben ze de driehoek werd, dus 2 keer rond wien. Nou, dat hebben ze van geen les. Het geldt trouwens ook voor de sterke jerken. Die is ik vrij op 2. Dus die pielen mooi naar voren. En die mooi de vrije rol. Maar mooi om even te zien. En dan kan je gelijk even zien wat dan hoe grut de schil dan in één keer binnen en worden. En dat is eigenlijk in je vlaagje, Jens. Ja. Je hebt hem krek in mijn rommer en ik kan krek de hichter nog even benutten om del te gaan op de oren. Nou, en in geval van sterke jerken vertrouwt het net helemaal. Tom een klap.
Hier ik uitstellen kent, het er net in, daar het is een reden voor. Die had ik geen enkel risico te nemen, hè, maar je hebt Nee. maar op een plakje Nee. 8 jochen zien misschien. Ja. Ja, dan is je twaalf en dan is het gat ik nog vrij groot achter je. Ja. Dan had het geen zin om het op hem op zitten aankomen te litten bij een bovenboei. Dus dit is gewoon heel knap zield. Van zowel nummer 1 als nummer 2, die is in risico gewoon heel erg beperkt. Dan krijgen we de oren uit Labora, had heel knap staan op plak 3. Dus dat je de Raderhoek naar Fjouwer giet. Die had ik een hele mooie haal tussen erop pakt. Vorige ronding nog een zegde plak. Het de binnenkant boeit ten opzichte van de Emanuel. Dus de Raderhoek die schoot een plakje op. Prachtig gezicht, broers voor de kop. Oret Labora dus op treien. De Raderhoek op Fjouwer. Dan de Emanuel, Herro Giemster uit Grauw op 5. Dan krijgen we de Redbad op 6. Die lei op Fjouwer, die is ietsje oudzakken. Maar zeker ten opzichte van het klassement voor hun een hele goede uitslag had het zijn bloeien zoeken. Dan komt er weer even een gotje, die we krijgen al hier. Dan bloeit de go daarvan de aanvoerder van dat groepje. Dan komt Sam boven, dan zitten ze er gewoon weg goed tussen. Ja, de eerste maar op 8. De eerste maar dan op 8. Dat liep het al. Hier de go. Arjen wie vanmorgen nog even bij u op het schip om ik even een tallichting te aan op de dijk van Juster en hoe het dat nou ageert. Blij man, dan ben je er altijd wel blij. Jawel. Maar enthousiaste jongeman. Ja, ik naar die verbouwing, hè. Een boel energie en yield instutsen en dan is het mooi dat het het beoogde resultaat brengt. En vooral met lichtwater weer wel aardig in synapjes. Ja. Ja. Ik vertelde vanmorgen dat wie ik eigenlijk het doel wil van die verbouwing van het schip. Hè. Het schip weer vrij zwier, maar Huddewien weer altijd meer dan prima. Maar met lichtwater wie het wel eens lastig. Nou ja, dat nu zien we dat er mij wat meer wie ik wil prima bijhouden. Dus dat is hartstikke best. Ja. Die is er maar dus op 8. Terwijl de ST hier alweer om de geiboei is. Boei 2. Het Ulbeer ik aardig wat goeie maken. Want die lei helemaal achteraan. Ja, die heeft het weer pakt. Ik heb 5 jaar hoor. Jim de Koopmans. Op het Zien. En hier was een kerk op het Zien de Grudde Geert. Maar die is ook alweer achterin listen. Dus die die gaat weer op bijna een zak van punten. Die drinkt Grudde bier woensdag. Liet hem een hele beetje vallen. Hier Rulbeswagen met de Waaksdom. Op plak 11. Dan de Makkemers. Dan inderdaad de Makkemers. Die ben ik mooi naar voren geschild. Mis ik de Street Brick, die zit er ik redelijk tussenin, maar die zullen we helemaal boven in beeld nog. Die had ik ja, die komt steeds. een opdracht verkregen. Ja, die heeft steeds een probleem met alle situaties waar ze achterdel met een onderdraai. Dus ja, ik heb zo langzamerhand, ik is even aan het lekken geweest. En als ik mijn huiswerk nou goed doe en de sterke Jerke bloeit op 2, dan denk ik dat ze er binnen. Want dan komen zij over de 4 mei tellen op 12,8 punten. En als de Jester Maar, die vaart nooit zijn auto trekken, dus die krijgt er fjouwen bij, komt hij op 12,9. Dus ik doe oftewel liets voorbehoud, maar nevens mijn berekening binnen sterke Jerke kan het jong vieren. En dat houdt in als Jester Maar dus op 8 lissen bloeit. En sterke Jerk op 12 lissen bloeit.
dat voldoende wezen moet. Ja, nou juist maar zijn minst in het vierde plekje. Hè, dus die gaat aan mij tellen. Ja. Dus als zij achter zonde, zij vierde worden, maakt het eigenlijk net zo heel veel uit. Nog steeds voor de punten net, dan gaat die fjouwer mij tellen. Ja, dan komen zij op 12,7 uit. En als ik reken zit de sterke Jerk op 12,8. Ja, het scheelt niet in het zien, hè? Maar dat is genoeg. voldoende. Genoeg is genoeg. Oftewel, als sterke Jerk op 12 bloeit, dan maakt het net zo heel veel uit wat Jester maar dan nog doet. Nee, dat is ook zo. Dus ja, die moet net bij de, als die binnen de eerste fjouwen komt, dan wordt het wel wat anders. Ja. Maar dat zal we rustig zijn, Michel. Zo vaar je wel, maar de score vrij strak van een omwiezen rak. Dus dat zou betekenen dat de wien nog wel wat meer naar rug draait is. In mijn opinie. Dus we zullen de raas niet zien, maar dat houdt wel weer in dat de meesten waarschijnlijk de rug klap pakken. Zoals de hele wedstrijd al het geval is. Zo doe ik heel duidelijk met track and trace, hè, hoe groot de gaten binnen in het voorste gedeelte. Dat binnen echt, er is wel zo'n scheepslengte voor de vrouwen Jantje. Tussen de sterke Jerk en de Oren Labora. Ik nog wel 5 jouw scheepslengte, dus dat ben meters. Nou, hier een keurige boerderij, een boerronding. En dat is zo weg, hè, dat ze hebben hem absoluut net heen, hè? Nee. Nak je er wat bij. Oftewel, dit zal als een vrij rappe moestag naar de bak moet slappen, denk ik. Ze komen onder die tent uit. Circus Jens. Dus daar komen ze onderuit. Dus dat zei het ook al. Kijk, konden ze vol meer op een wal pakken. Dus die sturmende klap is minder. Dan houdt het automatisch in dat de bakwoordklap aanstaan beter is. En van je niet in lijst. Dat scheelt ik. Hier op laatste plak de Ute Striet. Of dan even naar het klassement jongen. Likje die ik wel aardig Ute Striet te wijzen. Ja. Die krijgen op de laatste plak met 53 punten. Hier zal 8 punten achter staan op Wietse Heerschop. En als je dan nog een keer achteraan lezen, dan krijgen ze in hun geval net een zegje bij met de 15. Want ze hebben een 11, een 14, een 15, een 14 en een 14. Dus dan gaat de 15 die nou de outtrekker is, die komt er dan bij. Ja, dan gaat het hut. En dan hebben we de bovenstaande Grutte Geert. Nou, die leidt op 14. Dus dat is net geweldig. Dan hebben we daarboven de deviatie. Die doet het keurig mijn zingende. En dan is die daarboven de redbad. Die leidt een plakje opzij zo. Ja. Dus die jongens toch wel een goede haal. Dan is dat, die redbad doet goede zaken. Van het hele klikje. Ja. Dus dan zie je toch dat je op een richting een klassement toch op zijn voorlijst dat ik al wel wat tekeningen in de street jongen. Ja. Zoals het sterke Jerk, die maakt het gewoon amper fouten. Die zitten er elke keer goed bij. Mooi hun eigen rond te creëren. Komen net in situaties zoals ik nooit in protestsituaties in komen. Of nooit. Het is nooit, maar dat gebeurt amper. En dat is gewoon heel knap dat je dat met die het toch wel een beetje mee oermacht. Dat je dat creëert. Zoals je de situatie met Jester Marsa krijgt. Je komt er toch even in zo'n situatie. Ja, dan moet je een rondje draaien. En als je een rondje draaien met deze mooie bakken, dan is dat zeker in deze baan net luxe. Wat nog wel even nieuwsgierig is, wat Arjen hier doet. Met de redbad. Ik krijg even op het momentje dat er hem redelijk omheen stuurde. Kijk even hoe verlijk er leidt. Dat kan mij net zo heel goed zien, maar dat zou wel daar wel in mij krijgen. Laat ik gewoon aardig wat tussen ja. Deze boeironding. Ja. Je kan hem wel eens een keer tussen. De volgende nou hem vlot omheen prikt, om het onder die het 100 meter heeft te pakken. Hier komt het hele zaakje aan. Nou, dat is wel waar, hè. Dus je komt wat leger uit. Dus dan is het een voorspeld cruisraak. Dat is net oors. Het is wat het is. Maar de klappen ben redelijk bepaald. Ja, dat is op zich is dat jammer. Aan de andere kant is het dik wat het is. Hier het achterveld in beeld. Ja, het is ook jammer voor de streamer. Die stond dat nota op het 8e plekje.
En hier in Tolen was minste, dus dat wordt gevaarlijk. Die zal wel meetellen moeten. Hier de nummer 2 in het klassement. Hier in aanval. Dat moet ik. Ja. Hij shot natuurlijk wat er gaande is in het veld. En die heeft natuurlijk ook even rekenen. Dus die is alles op aanval. En dat ken je. Het is misschien net altijd hoe zou ik het zeggen, te argumenteren. Maar als je weet dat dit je net helpt, dan weet je gewoon wegwezen en bram maar een hoek in. En wie weet komt er een simmer tweede uit Enkhuizen bij. Nou, die is dan vergoud. Maar dan moet je dat gewoon proberen. Want erachteraan zielen, daar red je het net mee. En dan heb je in het geval van het Warpjes de Mar een serie van een 2, een 4, een 1, een 3 en nog een 3. En dan kan het samenwijzen dat je op de voorlaatste dag, of op de laatste dag die bij mij dagen op het kampioenschap. Nou ja, dat houdt hier ding in. Dat er nog een wie. Dat er een hele goede feest zit. Ja, die nog iets beter is en die nog ik in outtrekker zielt heeft dat nota. En dan is dat het verschil. Ik denk aan je voorhouden, zie ik eens zeggen, jongens, wij de eerste 4 wedstrijden hebben wij 8,9 punten. Dat je zegt, ja, dat ben je goed op schema. Waar mag ik tekenen? Ja, dat klopt. En dat is toch wel wat het nu verdient zijn kampioenschap. Daar kan van alles gebeuren. En dat is altijd, ik had het zo dicht bij me gezet, als je in zo'n constant feest zit, zonder fouten en zonder misveren, ja, dan bloeit de mogelijkheid dat een outtrek in de laatste wedstrijd bloeit ik wat het is. Hier de ST met een dikke snor voor de neus. Ja, die genieten voor je. Die denken even aan verdwinter wat zal je bij me kunnen flexen met het oude ijzer. En dat de hele bouw giet eens even door de holle in, en denk ik op zulke momenten. En dan kan je met trots wezen dat dit het resultaat is. Want toevallig trof ik Wietse nog even. Nou, die had alle vertrouwen in. Wietse meer wien. Ik noffelijk zei er. Dus dan is het mooi dat je even een punt joggen op je lijstje krijgt. Dat is altijd lekker. Ja, dat is altijd lekker. En als je er op een keer met Sanne heen moet lezen, dan is er iets dergelijk weinig op oude dingen. Ja. Het is juist gewoon dat het schip de gang heeft. Hè? Dat is vegen. Hoe het zo ervaren, hè? Snow. Ja, dat is goede vraag, hè? Een vraag die ik me heel lief rondstel aan Nijmen. Daar heb ik niet zo heel veel op doen. Ik denk een hele jas vol. Ik denk net als het zwemmen bij Oost. Nee, maar een nusje knopen. Ik denk stik op een peer. Mooi, hè? Hier boltjes aan de fok. Ja. Wie vond de tweede helft? Ik heb wel altijd zo mooi. Ja, ik denk dat er meer binnen aan boord is. Die vond het ziel Sasa, maar nee, dat iedereen met een glaasje bier. Oh, dat is heel leuk met de feestjes weer eigenlijk. Ja, Mr. Shen, er zitten 4 op een rij. Treintje bij de fok. En look hem maar. Prachtig, hè? Hoppakee. Nou, een beetje aan. En we gaan rijden. Fok eerst even los. Heel verstandig. Net de skippers in werk van. Net de verliezen sturen. En op de show tonsje erachter liggen. Op het juiste moment weer het peddeltje recht. En dan gaat hij weer. Ja, dat is mooi. Voet het skip weer op gang. Boven switch je langzaam weer omheen. En show eens aan. Wat meest meidje. Is het een baas gehad wat ze in ieder geval al hier, maar het wordt net minder. Nee, als je weer die 2 linkerskippen die er helemaal op bank wordt hier oplezen, die hebben correct weer wat beter. En is het dan nog nieuwsgierig om te zien even er een beetje vanuit gaan dat sterke Jerke misschien die boei won het helpt? Ja, dat zullen we kennen. Dan komen er nog 2 skippen boven, hè? Ja, ik doe er eigenlijk wel voorspellingen van hoe het ze gaan. Oh ja? Die vrouw Jantje, ik schat in dat die ongeveer een 12,2 km per uur is. Dat is 6,7 knopen ongeveer? Ja, 6,6. Heb ik even nu te rekenen. Stiet het toevallig al hier op trek en trace. Dat is net helemaal eerlijk, maar om even uit te gaan meesken, ze varen echt een 11, 12 km per uur. Dat is echt goed. Leuk om te zien. Misschien kunnen we de haast even in beeld krijgen. Dan hebben de snelheden erbij op trek en trace. En dan verbaas je. Hier links in beeld. Jongens, onvoorstelbaar hier ben wel. Ik met de snelheden erbij. Kijk, even zien dat de vrouw Jantje aan het draaien is. Hè. Die gaat even van de stuurbord naar de bakbordklap. Uiteraard leveren die dan wat snelheid in.
Je zag hem nou ik al fit weer een beetje oprennen. Dus dan heeft het zeker weer vol. Ik heb van 6,6 naar 7,7. En om een boei. Telt er weer op. Ja, het is prachtig om even te zien. Dankjewel. En dan vind ik het toch even, ik vind het toch even nieuwsgierig, want de sterke Jerke giet de boei net helden. Die moet je ergens rugswijzen en we zien dat de Oorheid Labora en de Raderhoek krijgen eigenlijk alleen nog maar beter. Dat betekent hier een ding dat de sterke Jerke haast op stuurbord dan een keer weer rond naar die boei. Hier mooi in beeld. Ja, en dat houdt ik in. Als er een plekje verliest, is het klassement ik verdoors. Dus, wat is het zondig mooi. Ja, we praten dit even spannend aan elkaar. En dit... maar dan moet de man boven hem worden gangen in houden, want anders komt er gewoon op stuurbord voordeel. Hij komt ik nou eens even op bakbord op de ST aan. Ja. Dat gaat goed. Nou ben de man boven in beeld, die levert hier wat in die snelheid. Maar ja, is het God good genoeg voor de sterke Jerk om daar op stuurbord nog voorlangs te komen? Dat is wat mij betreft de vraag. En ik heb een vraag die heel belangrijk is voor het klassement. Ja. En we zorgen dat de sterke Jerk een kilometer per uur de hudde rent. Dus die jouwt op de bek vol. Maar die moet haast nog een keer weer om. Ja. En dat gaat er al. Nou ben ik benijd. Het risico hoeven ze net te nemen. Nee, ze zoeken alles onder de factor. Ze draaien heel veel toch. Ze hebben scoort ik al iets. Ja, Neem ik geen risico. Ze nemen risico. Hebben een shot van boven, jongens. Kunnen we dat in beeld krijgen? Dat we dat zien kennen, want dit is inderdaad alle risico's uitsluiten. Ja. En verliest er 2 plakjes. Ja. Dit bent Joer Navy, hè? Maar er is kampioenschap in één keer weer hier. Ja. En dan we dan weer even omrekking in. Het minste resultaat wie een 4. Ze zoeken dan nou op fjouwen lezen. Dus dan komen er nou weer even fjouwenpuntjes bij. Nou, 12, hè? Of ik iets van 12 en fjouwen. We zullen even zien hoe dat gaat. Dan had die zeker Raderhoek, die ziet een hele puikenpot. Ja. Die zit er lekker in, maar we zorgen dat ik hier rugs in beeld Jester Marno komen. Die komt op de kont van de sterke Jerk uit. Ja, dit is fantastisch. Dus die heeft een gouden haal maken om de Marine te geven. Dit is fantastisch, want die heeft een rondtik en die sluit aan Aasten bij de sterke Jerk. Ja, jongens, wat een wending in de wedstrijd. We winnen wat die kakken, maar ze hebben ze redden. Ja, dat is leuk. Dit is leuk. Want ze sluiten gewoon op de kont aan. Ja. Dan krijg je, wat verdikken, dit wordt dan nog wel even mooi. Ja, dit is geweldig. Dit wordt dan nog wel even mooi. Dan zie je Jester Mark een gouden cruise rakeren. Het is goed voor de kijkcijfers, jongens. En wat zoet toch mooi dat we de morgen nog even op stieren kunnen. Dat is nee. Geen meter te vol, hè? Nee. En jij reken je maar dat de man nu Jester maar even een klap op dek jou en dat ze zeggen, jongens. Want ik denk dat ze futten dadelijk kijken. Dat zullen ze wel willen, maar met zijn bochtje wel horen kennen. Ja, dat is uw bakboord. De sterke Jerken kan in ieder geval net grijpen. Graag iets naar rugs. Ja, want ik heb het zien. Nou, bakboord. Ja, bakboord. Ik ken het. Bakboord, nee, ik ken het. Oh, wat dom. Oh. Jeez. Nou, dit is... en dan hebben we de krek hoe dat ze geen risico nemen moeten. Ik ken me net meer steen dat hier een vlaggen komt. De Jerk geschreeuw. Cruciaal is dit. Oh, dat zou toch een joeren wezen. Oh jongens, hebben we dit in beeld? Wat niet meer risico sterke Jerk. Ja, ongelooflijk. Ja. Je weet dat je hoe stuurbord grijpen. Je weet dat Jester Madro bakbord aankomt. En je weet ook dat je hier in het tweede klassement staat. Godverdikke. Nou ben ik benijd dat je wat uiteraard. Ja, als ze hier maar fit komen, dan mij de jongen wel naar het casino daar. Want ik heb de fit wel even de golden dingetjes op helden. Want wow. Maar vooralsnog. Maar ding is gijpt. Jongens, is niks. Maar gijpt. Je moet natuurlijk ook gijpen, maar... Ja, Loeting gaat eruit de sterke Jerken. Ja. Oh. Jongens. Oh, dan ga je voor de bel, jongens. Jeetje, mina. En dan is het toch nu weer, want een cruiserak Jerder lees je op een tweede plak. Ja. Maar de bult naar romte om je heen. Niks aan de hand. En op titelkoers, hè? Ja. Ik nog eens even. Scenario. Maar jongens, voor de kijkcijfer, dit is prachtig. Het is voor de... Wat gebeurt hier, jongens? Hier in beeld. Oh, je komt iets eerst op het bakboord aan. Je moet nog even... Dan komt die jonge Jasper met nog helemaal naar achteren. Dan komt Ulber druk aan gaan. Dan moet je altijd maar hopen dat iemand voorop ik heb een meisje. Soms hadden we daar eens even in, jongens, met deze beeld. Maar jongens, wat een wending in het verhaal. Godverdikke me. Ja, sorry voor deze uitspraak, maar wat verdikkie.
Maar dit is cruciaal, hè? Jeetje, wat neem je nou een risico in sterke Jerkens? En waarom... Het is het ja, overval. ja, dat denk ik. Ik denk de spanning en... Misschien het inschatten van, daar kunnen we dan van langs grijpen, maar... Zij hier natuurlijk in de kop, we gaan naar de linkerkant van het veld. We moeten hoe stuurboord grijpen. Ja, en dan komt je grootste tegenstander achter je, hoe bakboord, komt op je invaren. Ja. Jongens, ja, dan krijg je hem op een presenteerbladje. Vanuit het perspectief van... Nou, hier moeten we nog even zien, dit is Wietse Heerschop. Met nog een bovenboei die... Zo die ik nog eens even aan het eind van Just te denken. Ja, dat er die rechterkant treden om een gate ging. Ja. Niks aan de hand. Die had een zwiere weekend, dat kan ik je wel vertellen. Want die ging meer verwachten en terecht. En het komt er gewoon net uit. En dan zit je in de hoek bij de klap vallen. En dan neem je misschien ook wat risico. Maar jongens, ik ben er een bekomen van dit verhaaltje. Dit is goed voor de kijkcijfers. Bliksem. Wat show weer al een keer. En het is wel nu hè, dat je... En wij zijn wel benijd hoe wij de situatie nou bij de sterke Jerk aan boord is. Want die krijgt er wel een dreun van, hè? Ja, dit is dan ben je staal zenuwen Henno. En wat je uit mijn dochter dan zei, herpakken. Herpakken, ja. Je moet even resetten en dan ga je gewoon op 0 verder. Maar oh wee, dat is moeilijk. Want we het al even kennen. Ze kreeg ik wel eens even dacht, jongens, we winnen het haast. Hier in beeld, volhouden. Je ziet we sterke Jerken helemaal op links. Ja, het helemaal gewien. Hier is ook een stukje hout. Nou jongens, het gaat mooi. Er gebeurt van maar alles. dan kun je dus ik zien, we gaan haast weer links om de tonnen. Sterke Jerken heeft heel weinig druk. Aan de rechterkant komt jonge Jasper en de Go. Die zitten net aan de gunstige kant. Maar ze moeten er maar de centen komen aan die linkerkant. En we zullen eerst maar weer op die het positioneren. Aan de linkerkant in het verder Winserak. Die zal toch, ik had verwacht hè, dat er nog een kans kwam om überhaupt weer bij de sterke Jerk aan te pikken. Nee, natuurlijk niet. Nee. Die gaat eerst in de fout, die maakt er nog een strafronde. Het rijroutes later komst op bij de bovenboei, die in de verlies wat door de wind wat. Ja. En dan gijpt de favoriet vlak voor die neus terwijl je op het bakbord leest. Dat is onvoorstelbaar. Ja. En dan je het ook hebben hoe dit gebeurt allemaal in de staart van de wedstrijd. De finish leidt er nou ik in. Nou, dus volle rondom iets goeitemeits zit er ik niet meer in. Nee. En je zult Jesterman dwingt zijn plekje aan. Die houdt gewoon aan de linkerkant. Die zal gewoon zijn positie uitermate bewaken, want daar hebben ze vervochten. Ze hebben de concurrent in de lurenlijn. Ja, dus ik kan je toch net zitten. En, hij is de concurrent in de lurenlijn. Die heeft zichzelf iets wat naïef. Nou, die heeft zichzelf in de lurenlijn zitten. Maar ja, dat is. Hij zichzelf in de lurenlijn. Ja, dat is een hele aparte uitspraak. Maar lang verhaal kort, op zijn lemsters, ja. Niet handig. Ongelukkig, jammer. Ja, voor hun, uit hun perspectief. Ja. Maar ik leer zulke dingen gebeuren en dan hebben we het de hele week over. Je kan goed zielen, je kan technisch goed wezen, je kan een goede ploeg hebben. Maar je moet op een gegeven moment incasseren kennen. Ja. En je moet tussen de eren moet het gewoon goed zitten. Je moet er rustig blijven. En dit is toch een momentje van ergens uitleid wezen. Of net goed inschatten. Of even net bij de les wezen. Het hier gewoon net hoeft. Nee. En Ruud eerder roemden we hun om de situaties waar ze net inkomen. En de rondte die ze elke keer creëren. Ja. Ik denk dat het zijn finale ook aan is. Dat denk ik. Maar goed. Het is voor hun net leuk, maar het is voor de stand van zaken nog wel heel interessant. Dit is van Maaike, die met Maaike is even achterhelje wat hier in die kapjes omging. Misschien kunnen we dat nog boven krijgen. Om de boei. De Raderhoek op 2 dus. Ja. Hier de eerste, maar dus om de benedenboei. Nou, die hebben in een missie te doen, denk ik. En dat is in ieder geval het gaat op de achterbloers romhouden. Maar misschien, ze zit ik vlak achter de Raderhoek en vlak achter de Oorrijd Labora. Misschien zit ik een beetje ondogen, zit er wel meer in. Ja. Want dit is natuurlijk interessant. Is Jester maar tevreden met wat het heeft? Of gaat het nog een keer aanvallen met het risico dat misschien zo'n sterke Jerken bijvoorbeeld wel wat dichterbij komen kan. Dat is maar correct maar even de afweging. Terwijl we hier alle verhalen hebben hoe spannend het in dat deel van de wedstrijd is. Viert we haast dat de vrouwen Jantje ruim, maar dan ook ruim op kop onderweg naar de finish gaat. Ja, een hele keurige body.
En die Hoe het giet zijn schip ongeveer, denk je zo? Nou, zulke schatten, ik denk een 11,8 kilometer. Zo net. Zo met jouw knopen, denk ik dan? 6 met jou, ja. Tolen van heel zelfs nou. Ze hebben ook de turbo erop. Dat is Turbo, geweldig. de turbo. Winnen, hier. Daar gaan we, dames en heren. Nee, mooi jongens, prachtig om te zien. En het is ze gegund. En het is ik even om toch weer even naar het klassement te zien. Ze stonden op 4e plekje. Ja, ze doen hele goede zaken, hè? Want ze komen op 20,jorren. Terwijl de eerste baas op jongetje stond. Terwijl er een lief vlaagje in komt, vakje nog even los. Ja, dit is mooi voor de kijkcijfers, prachtig. Ik heb toch het idee dat ze in die dikke vlagen, kerstmooi zijn, dat ze sturen vrij helemaal op. Ja. En dan bloeit die vak vol. Dus ik heb toch het idee dat ze super, of we dan toch nog iets mee aan mij... Ja, want ze hebben nou weer de bek vol. De volgende vlaag komt er weer in. Ja. Jongens. Voor mij kunnen ze nou een eindigen, dat hoek ze aan de wien zielen. En dan komen die vlagen jou ook niet meer. Dan moet ik zeggen, ik denk dat ze, als ik een keer het skip zag, dat ze de boeien redelijk weer oezield hebben. Dus dan Zo is hier dat is jongens, wat er rond. Hier ontstaan een gaten bij de boeien. Hier ontstaan een gaten bij de boeien. Dit heb ik alle keer aan elkaar vastkleefd en aan elkaar vastlijn. Als er nou iemand is in het achterveld die hier nog tussen kent, die pakt je voor jou 4 skippen. Ja, er komt nog wel wat achteraan. Maar bij ik denk dat ik er de pier haast niet in beeld komt. Maar je leidt een bak rond om iemand nog tussen te scoren. Ja. En dat, de vraag is dat het gebeurt. Misschien kan de camera iets naar rechts draaien. Ja, je hebt wel een. En dat zal de grote pier wezen. Ja, dat is en dan show je het, dan heb je snelheid, dan heb je de hicht. En die maken machine, hè? Die is geparkeerd, hè? Dan kom je niet weer weg. Die hebben een probleem, hè, derde. Oh, die staan daar die staan daar op het dek zo van jullie. Wat doen we hier? Wat doen we hier? Ja. Nee, dit is nu je verhaal, maar dit wil je net. Alleen er komt nog hier fietsen. Nou, als er dan een peerspunt besproken je kent, dan is dit het moment. Ja, deze moet er mij pakken, want die krijgt een presenteerblaadje. En dan komen die jongens in het Frensje. Ja. Uit de street. Terwijl we hier in beeld de ST-jongen op achtergrond, zullen we de Raderhoek. Ja. Is het misschien nog nieuwsgierig een Jester maar, ik kan een klap de Marie maken, de ja of de nee. Dat denk ik wel. Dan zoeken die misschien, ik kan wel een aanvaltje ervan kennen, maar ik denk dat ze voornamelijk hier prachtig in beeld. Ja, Jester maar leidt een van de, die leidt het tweede schip van boven. Dus die is een van de eerste toch wel redelijk die linker klap in komt. Leidt niet heel verrassend boven de sterke Jerke. Ja. Want ze hadden het in het begin van de wedstrijd, de sterke Jerke, wie die consolideren op de Jester Madders, is het natuurlijk wel oorsom. Ja. Dat is ook het speeltje. Als je voor de oor lezen, dan heet het nog makkelijker. Dan kan je nog wat meer u delen. En dan is het zaak om het gat te meidje. Nou ja, een mooi bruggetje naar het gatmeidje sprutsen. Dit is een hele duidelijke en een hele leuke en een hele mooie overwinning voor de vrouwen Jantje. In hun eerste jaar met dit schip in de IFK's. We hebben er al vaak voor gehad. Hier zorgen dat de wien mooi opstekt en dan krijg ik altijd wel mooie plaatsjes. In duel, de grote pier met de Waaksdom. Op achtergrond de strieper. Hier op wij naar de finish. Het hele veld leidt onder hun. Ja. Ze zijn de baas. Ze zijn van nou moment in de baas geweest. En ze bloeien tot het laatste moment de baas in deze wedstrijd. Dan komen ze inderdaad op 20,1 punt. Dat doet ze erg goed mij voor het brons. Ja, en nou je dan blij mee is, dan denk ik dat het daar zijn gebeuren gaat. Ze stampen de dek met u uit. Ja, dan kun je de flex maar weer pakken en het losapparaat. Dat vinden ze toch zo leuk, maar dus even zien hoe dit hier wordt. Zo. Jelles Banstra. Ja jongens, trommelen maar hoor. Mijn opsnitter. Oh, lekker hoor. De coating van die vakhouw. Yes! Nou, ja, mooi. Hoe ziet blijdschap eruit? Show je maar even daar. Ja, dit is prachtig. Dik verzinnen, keurig. Echt. Ja, absoluut. Absoluut dik verzinnen. Hele goede wedstrijd field. En dat geldt eigenlijk voor de nummer 2, hè? Ja, die had het formidabel. Wij zitten elke keer Raderhoek is voor een schip verlicht op middenbaar. Het in mijn midden, wist ik hoe, hè?
Maar ze doen het gewoon heel goed. Ja. En dit zo goed ben ze nog net geweest. En zij hebben een 8, een 4, een 4, een 2 en een jongen. Nou, er komt nog een keurige tweede plek bij. Ja. Dus ze doen richting klassement. Hele goede zaken. Dan ben ik in ieder geval veilig. En vallen die hier weer dingen aan. En de vlag omheen van met je. Zo is dat. Vier het. Terwijl ik inderdaad nog heel benijd ben hoe haast een Jester Mar en Sterke Jerke richting de finish komen. Ja, dat we dat nog meenemen kennen, want het is voor de klassementszaken natuurlijk is dat nog wel heel interessant. Dan krijg je hierna inderdaad de C-klasse, dus ik nog een keer mijn inhaalwedstrijd. Dus aan de burrel daar binnen, weer chipjes op tafel. Ja. En dan kun je nog genieten. Terwijl we hier Jester Mar op stuurboord achter de Oorheid Labora langs gaan joggen. Geen risico. Geen risico, maar het grote voordeel als zij leelijn lezen van u die kant, dat ze hem achter de Oorheid Labora aardig opsnijden kunnen. Ja. En je bissen, dan zal de Oorheid Labora nou mij draaien. Maar is de vraag wat het op die het is. En dan is de vraag had eventueel Jester Mar daar nog heger op snijden kende, ja of nee? Ja, dat is nog wel even mooi om te zien. Dat dachten wij dat we dat nog even meenemen konden. Is u zijn vraag aan de regie? Zij hij vragen. Hier de Raderhoek. Ja, prachtig hè. Ben ik blij. Ken het missen. Nee. Ken het missen. Deze finish wordt daar nog nieuwsgierig. Want hier dus in het midden van het groepje van het rijden Jester Mar. Rugste van de Raderhoek en linkste van de Sterke Jerke. Of Oorheid Labora aan de rechterkant, uiteraard. Ja. Eerst hier de Raderhoek voor de finish. Ik neem aan dat Jester Mar geen enkele risico neemt. Nee, dat is hoe je zegt. Ik ken ik nergens in uit. Wat een plekje Raderhoek. Ja, mooi. Dikke zin jongens, gefeliciteerd. En nou jongens, nou komt het er even op aan. Ik hoop dat we deze nog even meepakken, Meijer. Wat kan er nou gebeuren? Jester Mar die zal inderdaad geen risico nemen. Die wacht het keurig op. Wat ziet zijn broers met rood die gietje terug de wiel. Dan zal Jester Mar daar vlot achteraan komen. Ja, daar krek het op. Nou, dan hebben we toch nog een interessante Dijmon. Ja. En ik even heel interessant denk ik om hier nog even door naar te praten. Want hier is voldoende gebeurd. Voldoende gebeurd. Handjes omhoog. Nou, ik ben alle keer blije mensen. De show van de blije mensen. Dan gaan wij, terwijl we hier Jester Mar klappen hier door de finish komen showen. Dat snap ik net helemaal, maar dat jouwt niks. Ik denk dat die misschien Sterke Jerke nog maar 12 jammer. Wie zal het zitten? Ja, ik weet niet wat het is. Hebben wij een schot jet? Dit weet ik net. Misschien dat Maaike er meer overzicht van hebt, maar wij gaan er eerst hierbij wij. Hier raasten dus naar de C-klasse, maar eerst Maaike met een nabeschouwing van deze toch wel enerverende wedstrijd in de Grutte A. Scootje, de vrouwenjantje wint de Grutte A-klasse hier in de baai van de Lemmer. En op 2 de Raderhoek. En naast mij zit Luc Elzinga, skipper van de Utentuus in de B-klasse. Leuk dat je er bent. Dank u wel. Wat een spannende wedstrijd net. Ja, wie machtig mooi. En nou ja, het bloot ik mooi spannend voor morgen. Dus dat is denk ik een prachtige afsluiting morgen. Ja, laten we bij het begin beginnen. De start. Hoe gaat die? Ja, nou ja, zoals altijd bij de A. Ze ben gretig. En dan skift de wie natuurlijk, er komt een oren baan erin. Ja, en daarna wien ze mooi fut. En dan komt er best wel een mooie slag. Dat ze behoorlijk deze kant uit komen direct al. Dus ja, ik dacht echt de ST en Sterke Jerke meer fut en die zullen we net weer waarom. Maar het ging wel oors. Het ging wel oors, ja. Want eerst ging de vrouwenjantje om de tonnen, toen de Sterke Jerke. Maar even later verhoren dat helemaal. Ja, op een gegeven moment Sterke Jerke die kwam om de tonnen heen en die gijpte. Maar hier denk ik net nog zo'n dat gele van Jester Mar achter hem lei, hoe bakboord. En die moest uitwikken, dus protest. En Sterke Jerke heeft zijn rondje gedraaid, maar daarmee ik wel plakje 2 op jou.
En toen weer het weer spannend. Ja, want dat weer al een hele spannende situatie natuurlijk. Omdat hij eigenlijk al als vierde om de tonnen kwam. Ja, is dit iets voor Pieter Jelle-Stielke, de skipper van de Sterke Jerken? Nee, wat mij betreft net. Hij stilt altijd zakconstant. Maar ja, het kan gebeuren. Hè. Ik bedoel, hoe is mijn Ienke even net op te letten. En ze binden erbij. Het waait heerlijk. Dus het gaat ik wat rapper dan de oude dagen. Maar nee, machtig. Het mooi die in PJ nou even zo, vanmorgen. Ja, en de rare roek op de tweede plak, is dat ook een verrassing? Nou ja, en ze kwamen ik van achteruit. En ze had prachtig goed zield. En dan zo mooi naar een tweede plakje daar. Op een gegeven moment zielden ze zo heeg onder wien. En wij oren nog een klapje dwam moesten. Dus nee, die had prachtig naar voren gezield. Ja, en dat geldt ook voor Jester Mar, want die leidt er in de begin ik net zo goed bij. Hey, ongelooflijk. Dat skip rint, de geet hut, goeie slagen, uit de drok te blowen. Ze gaan perken, hassen de orenslag maken, dan de orenschippen. Die gingen eerst door het stoorboord en dan bakboord de slag. Zij pakten direct eigenlijk de bakboordslag en toen stoorboord naar de tonnen. Ja, dat had wel een protte opleverd. Dat wie de beste slag in het veld? Dat wie de beste slag. En zeker als je mijn oren opzielt, dan krijg je altijd vuile wien, kiest altijd binnen hut. Dus als er dan de slag makkest naar de orenkant daar west vrij zielig is, dan heeft dat heel vaak heel veel voordeel. Ja. Voor waar wie dit een wat mindere wedstrijd? Ja, ik denk de Uterstriet, een machtig mooi scootje. Ik had ze natuurlijk vorig jaar hadden we ze mij maken en toen roeren ze zo hut. En het werd voor hun natuurlijk wel heel dreig nou om erin te blowen. Ik denk wel van PJ, ja, die lijn natuurlijk prachtig op kampioenskoers. Maar ze maakt het mooi spannend. Nou ja, en ik natuurlijk even de ST, vrouwen Jantje, eerste hier, maar dat skip, nou eerste. Dat is denk ik geweldig om te zien. Ja, die voelden nog correct boeten de podium plakken in het algemeen klassement. Die ben er nou weer bij? Die ben er nou weer bij, denk ik wel, ja. Het wordt echt spannend, man, hè? Echt spannend, ja. Ja, het is echt heel leuk om te zien dat de Saffelenstriet nog tot het einde er eigenlijk in zit. Ja, dat is geweldig. Ja, is dat bij jou in de klasse X zijn, in de B-klasse? Nou, wij zijn promoveerd, te gerren bij de jonge Jan. Dus wij zijn huis doel hellen, of eigenlijk wel meer dan een doel. Ja, maar nu wordt het natuurlijk heel spannend morgen voor het eerste plakje. Ja. Dus ja, geweldig. Ja. Dus een keer een hut, dus we konden ze het net horen. Maar de druk lijkt op hun. We hadden 2 puntjes meer los. Dus als we hun een beetje onder eens horen of een plakje ertussen, dan kunnen we nog steeds kampioen worden. Ja, dus, super spannend dus, hè? Prachtig mooi, ja. Ja, en weet ik voor jou een verrassing? Of, want ja, ik ben gepromoveerd, dan direct zo goed meid van in de B-klasse. Ja, is dat dan nog oors als in de C-klasse? Ja, nou ja, vorig jaar weer een week al in de B. Ja. En toen dachten we gingen wel even terug. En toen ben we heel mooi weer op ons beide vatten ben we belonen. En dit jaar hebben we zijn drukker al. We willen no meid worden. Elke dag top zo'n hebben we al zijn. Tot juiste hebben we dat altijd zijn. En we gaan prot getraind. We hadden een prot aan het skip dienen. Ja, en dat is natuurlijk heerlijk dat het mij dan kist. Maar dat zo goed ging, hebben we net toch. Nee, dus dat is super mooi dat het er dan uitkomt uit al het werk wat je hem dien hebben. Zeker. Ja, en nu is het hoop misschien, maar het is nog meer dan als de tocht hier is. Ja, is het dan een leuke strijd nou nog mooi de nummer 1? Of nog wel... Wij zijn nog nummer 1. Ja, maar, sorry, inderdaad, je bent de nummer 1, maar mooi de nummer 2. Zeker. Is dat, of heb ik nog wel last van die oren, om het zo maar even te zeggen? Nou ja, dat kan mooi natuurlijk wel zo wezen. Wij lezen er gewoon uit. Het gaat tussen ons de nummer of wij 1 of 2 worden. De nummer 3 is ik nog net klaar. En dan gaan natuurlijk 3 terug naar de A. Dus dat is ik nog hartstikke mooi en hartstikke spannend. 3 Dwijper leidt er mooi voor. Maar die moeten wel om denken dat de 3 gebroeders volgens mij. En dat die echt wel dichterbij komen kind. Het wordt morgen weer een prachtige dag. Net alleen nog in de Grutta, maar ik bij u in de B wordt het hartstikke spannend. Ja, hij is in alle klassen wel. Hè. De Lietse A is echt nog wel heel spannend. Ja. Dus een hele mooie weekend. Hele mooie weekend. Dankjewel, Luc Elzinga. En heel soort succes morgen. Dankjewel. Ik heb een die misschien wel in de kom. We wachten het al. Ik hoop het. Dankjewel. Leuk als het weer is. Luc Elzinga dus, skipper van de Ut en Thuis. Ja, en we krijgen nog een wedstrijd. De C-klasse, die zal dadelijk van start. En het commentaar komt van Sjoerd Hofland en Mart Huisman. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan een keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl.
Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen, kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Goedemiddag alleer. Van nou de Sjoerd. Je bent Sjoerd en Mart. We zijn bij hem voor een inhaalwedstrijd in de C-klasse. Na het spektakel van de Grutte Azenpas hebben we nog even een mooi toetje. We hebben misschien wel de eerste kampioen van dit hier noteren kennen, Mart. Ja, en Wilsbeek is zeggen dat het skatgong hing het de 4 minuten er al in. Ja, wij kennen Joet een kampioen krijgen. Dat wie kreeg bij de A-klasse ik al zag. Daar gebeurt het net, maar ja, hier hebben we toch wel. Denken wij wel dat dat Joet gaat gebeuren. Ja. Dat zal Arne Heerskap wezen. Hij moet hem Joet bij de eerste 8 zielen. En dan is voor hem het kampioenschap binnen. En gezien de resultaten van de oude ronde daar leek het dat wel mogelijk, maar hij krijgt zo'n dat er van alles kan gebeuren. Hè? Dus de zenuwen komen misschien nou wat om een hoekje. Dus we gaan nou wassen wat er gebeuren gaat. Ja, we zeggen, krijg al even het startskip in beeld. We hebben baan 2, dat betekent de Olympische baan. En daarbij de rode vlaggen, dus dan is de eerste ton bakbord om. Ja, en je show hem nog even in beeld. Ze pas ik bij de A-klasse Sjoen. En maar deze wien die we nou hebben, kan dat wel een spektakel opleveren. Ja, want vanmorgen had deze man vooral je heek al een wedstrijd zield. En toen hingen we denk ik een 2, misschien lietse treien. Maar we hebben toch nog wel een fjouwer, denk ik. En als we de waarman geloven mogen, maar er kan nog wel eens een liets vlaagje 4 zitten. Ja, zeker. Als hier de vlag voor de fjouwerminuten al hing het. Misschien kunnen wij onze klok nog even in beeld krijgen. Zal ik straks eens even zien hoe lang het nog is. Staat er weer maar die vlagen, de buitenomregel. Daar hebben we er al. We zitten nog een 2 minuten voor de start. We zullen om 16:40 starten. Ja, dan hingen wij vanmorgen een mooie wedstrijd, maar wederom de winnaar Arne Heerskop. We zien 2 achtervolgers het eigenlijk beide behoorlijk heel te lezen, hè? Ja, die vader van de morgen een zoon en ja, Willem Kramer wie te betiert starten. Zegt dat net. Is net wel waarom ging. Hij kwam als 2e over de finish, maar ja, hij werd het uitsketten. Zure pil voor het team van Willem Kramer. Ze zullen dus best wel even revanche nemen willen. En ja, dit is eigenlijk de eerste wedstrijd in de C-klasse. Maar wat meer win, want we hebben de hele week eigenlijk aan het begin van de dag lichte omstandigheden hier. En hebben we nou echt wel een mooie breeze.
En dat Tjurwerk onder snelheden die de skippen al varen achter de lijn. De snelheden erin op tot haast 15 kilometer in toeren. Ja, ze varen hier heel wien achter de lijndel en dan pakken ze toch wel een hoop gang. Ik denk trouwens dat we om 16:40 starten. Want je had geen schot bij een Jochen de Trieter. Dus dan zulde 1 minuut op 40 naar beneden gaan. Neem ik om. Zitten we nou dus op 1 minuut 40 voor de start. Ja, want achter One Heerskop is er nog spanningen nog, hè, het klassement. Ja, want we zeggen op een tweede plakje zeggen we Jochem Tadema met de Lietse Lies op Jochem,8. We zeggen op het derde plak Willem Kramer met 12. Ja, die hier vanmorgen zijn minste prestatie. En dan, dan het Zwarte Wief, het vanmorgen maar een tweede plakje, wel de aansluiting van richting het podium. Dus we haast de laatste minuut van de start ingaan. En dan gaan we eens even zien waar iedereen hem positioneert op deze lijn. Het is liek het de Engelsman die in het midden van het veld zich positioneert. De Ebenaar Ezer zit helemaal bovenin. En de Lietse, de gevecht om de bovenste boei tussen de Lonneke en de 3 Haringen. En die hebben al een soort gong hier. En dan zitten we weer binnen de minuut. Ik zie de Lietse Lies ertussen terug op de achtergrond. Er zit nog 40 seconden. En de 3 Haringen die zielt je haast op een hele wietse koers. En dan ga je heel gauw gangmaatje. Het is de Lietse Lies hier helemaal rugs in beeld. Zit dus wat door de onderkant van de lijn. En dan ben je even benijd waar de Engelsman uitkomt. Die zit vrij bovenin. Die liep het toch net een hele geweldige start te krijgen. Als je weer de Vrije Vogel, de nummer 4 van het klassementje, nog steeds een stuurboot varen. Die met nog een gatsje ziekje. Hier zien we Willem Kramer, maar de Ebenaar Ezer. En daaronder zit Anne Heerskop. Dus zit toch kennen we ook gang zetten. Maar Willem Kramer heeft de score nog los. Het ticketje de trein. Ik denk dat we weer een algemene valse start krijgen. Maar nee, we jaren de toeter. Het wordt een individuele. Dan wordt het een individuele valse start. En dan is het even zien welke boeren omheen gaan. Sais, Vjetjen en Tretjen. En dan zeg ik direct nog een nummer 4. Even zien. Dan nummer 4 is Sieber Gossen van der Velde. Nummer 6. Hier komen nog meer boeren omheen. Oh, was het even opschrijven. Nummer 6 is Willem Posma. Nummer 7 is Sjoerd Keizer, maar de singelier. Ik zie er een nummer 14. Ik ben nog even nieuwsgierig naar die nummers. Of die, die hebben we hier op papier. Nummer 14 is Thomas de Boer, maar de 3 Haringen. En nummer 12 is Willem Kramer, maar de Ebenaar Ezer, die dus weer wat te gretig is. Het het nou wel in de gaten. Ja, de Lietse Lies, die wordt zeer bij het leegste skip in de start, maar die is net heel heeg. En Anne Heerskop die komt hier goed uit de startblokken waaien. Het wat gelokt dat de Ebenaar Ezer van Willem Kramer weer omhut. Ja, want dan zullen we straks eens even zien wie er al weer om binnenkomen en wat zal er weer om binnenkomen. Want we hebben gewoon 6 maar een valse start. En dit is denk ik de Lonneke die we weer omgiet. Het is de Lonneke, de Ebenaar Ezer, de 3 Haringen, de Vrije Vogel. En ook de singeliers zo nog wel weer omhutten. De Ierts wel. Nou goed, dan zijn we eigenlijk al haast een treden van het veld kwijt. Ja, hier zien we het op de beelden en als je inderdaad iets wel eens weer waarom ging. Ja, we zien in het midden van links in het beeld Willem Kramer, maar de Ebenaar Ezer, die dus wel helemaal buitenom weer waarom het. Dus die nou echt een bult meters oud is om überhaupt weer om die lijn heen te komen. Het is hier het zwarte wier van Johan van As die hoe start gaat. Dat is een van de onderste skippen
starten. En is het nou echt nog steeds de Singelier die daar erop vaart? Dus die volgens mij ook een te betierde start hier. Ja, we zien hier een 4 skippen die weer waarom ging. En dat is ook de halen van Harry Heidsma die hem redelijk voor on field meldt. Ja, nou hier even iets inside information, maar die zeiden van als het dus de hut waait dan weten we het net. We zijn nog maar een nije ploeg, maar ze liep hier een mooie slag te maatje. Hier hebben we ook nog de Singelier die dus net weer omgong is. Draait de Engelsman. Komt de vrije vogel eruit, want die liep het. Ik wil goede papieren te in deze. Komt je straks ook pakbord. Ik zie hem nou even net. Die zit achter de deuren van de. Die ergens al op, hè? Ja, maar de Sabine kan je maar beter duidelijk wijzen. Ja, maar ze gaan er wel verdelen. Ja. Ohne Heerskop zal ik geen risico nemen. Het je concurrenten mooi achter hem. Ja, dan kunnen we de vrije vogel schroeven die hier op als eerste om de tonnen heen. Hè? En die stiert op een 5e plak, 1 punt achter Johan van As. En 4 punten achter Willem Kramer, maar die is weer omgong. Dus weer zorgen dat de Engelsman ik draait is. Draait je als tweede naar de ton. Zo het dan de Alen wijzen die het tweede plak bemachtigen kan. Dan lijkt het wel op wat we deze beelden stationneren. Ja, dan wordt het hier even spannend. Ken ze daar even langs? En zeggen nou, dit is een volle keuze meer. Dus nou, daar zetten ze de draai in. Het is eigenlijk een beetje vergelijkbaar met de situatie van Van der Moor met de Lidse Lies. Want het is weer de Singelier, een skip wat dus te betierd starten is. Ja, want dit ken het, hè? Dit ken het. Nee, nou gaat de Singelier achter tel en dan kennen ze de tonnen nog helje, maar dit ken net wat te halen je doet. Ja, dan noteren we de Alen eerst op, ik denk op nummer 3 hè, en de Singelier op nummer 4. Lidse Lies op 5e plak. Lidse Lies op 4. Volgens toch wat zwarte wief, denk ik. En daarna Sander Meter maar de takkomst. Size en dan de takkomst. Zo. Het zullen de top en 12's wezen. Heb ik dat dan goed zijn? Dat het, ja, wie wil de takkomst, inderdaad. Volgend door Willem Posma. Mooi, het kwadwief. En dan komen de top en 12's dus zijdelings naast de Breibank. Dan noteren we die op Jochen en het zien. Ja, dan heeft de Engelsman je toch een mooie start. En dan, ja, de concurrent zit achterin hè. Zeker, dus Onne Heerskop die zal vrij relaxed op het achterdek zitten. We hebben de tijheften. Komt je als 11 om de ton heen hè.
krek er nog rond, hè. Als je op het startschip dat nou de... Nou, dan ben je weer bijna bij de gijp, Tom. En we zeggen zelfs dat de Engelsman de loerde erin zetten heeft, terwijl dit een hele wiese tolle moet wijzen. Hier kijkt de vrije vogel. Hier hebben we de Ebenhezer. Het lijkt als van de mond. Ja, dat is... Oh, ding dong, ding dong. Op het ton. Op het ton. Willem Kramer bij de Ebenezer. Lieke mij vrij onnodig. Als je weer skip hem... Ja, en dit is denk ik de Singelier nog. Volgens Jochem Tadema die daar muziek er heen te rennen. Ja, die is wat jij die valt een lietsgatje. Een rommere bocht om, die is wat jij er gijpt en die kan er mooi opsnijden en die rint er hier doorheen. Hè? Die zielt je naar het vierde plak daar. Ja, want bij deze boei is het eigenlijk hetzelfde als een onderboei. Die boei gewoon zo goed mogelijk omsnijden. Ja, dan zitten we een vierde plak, maar hij lijkt je naar een derde plak te zien. Want we beginnen natuurlijk zo pas de aal op een derde plak. En als we nou ik in beeld zeggen dat de Gerrit Iens een DNS heeft, dus dat bescheurt dat hij net starten binnen. En dat we hier maar 15 scootjes zien. Is de Liesek goed op stoom? Ja, die binnen scherp. Maar het is pas nog op een vijfde plakje en moet je nou al op de derde plak te lezen. Als je daar in het midden van het beeld de scootjes met de witte teuren, dat zijn de nummers 1 en 2. Maar voorop de vrije vogel en daarachter aan de heerskop. Dan volgen terug de Lietse Lies. Ja, die toch keurig en vrij rap al zich meldt op het podium. Dan is het wel even leuk om te zien dat hij straks zich wat in kan herinneren op de nummers 1 en 2. En dan is het je straks nog bij die ton even zien hoe ze hem aansnijden. En zien alweer complimentjes uit kunnen delen. Of kistjes bier kennen vertje niet. Het is maar correct hoe het bescheurt. Zet je nou... Die ben vrij gretig. Je zet hem hierin. Even zien hoe de Engelsman erachteraan komt. Een vingertje ginnen nog maar wat meer hennen. Moet ik het er wat strakker bij Delta in. Veel aarzeling zijn in het volgende shot. Scoort en ik keurig op maat. Dus weer zorgen dat Jochem Tadema hier op het derde plakje komt. En dan zien we erachter dat het zwarte wief hier ook nog hoe de hielpers in rent. Die
die zou je dan het vierde plak pakken. En dan zielen die weer keurig naar voren ta. En dan is het dus alleen nog maar Willem Kramer, maar de Eben Haezer die zich net meldt in de kop van de wedstrijd. Hier natuurlijk die betierde start moest we waarom. Ziet ze pas ik naar boven op een boei. Ja, het zit net alweer mooi. Dat zullen we hier net helemaal goed in beeld hebben, maar dat zou een hele kwatte draai worden voor het Zwarte Wief. En dat wil je liever net. Zien we maar heen, zet hem al voorop. Ja, dan valt hier een gotsje en dan kan hij misschien nog eens even niet in boven komen. Het zal nog de singelier wezen, maar die liep je vrij voorzichtig. Dit kost de Alen een soortje. Sander meter maar de takkomst. Kan die ervan profiteren? Die heeft een iets betere ronding. Hij heeft er een mooi stukje hechter te pakken op de twee scootjes voor hem. Volgend terug Willem Posma uit Woudwief. Noteren weer op nummer 8. Daar en achter de twee gebroeders. Nummer Johan. Breiberg op 10. Hier de vrije vogel, die ben alweer eruit naar bakboord. Ja, en wat het onderheerskop dan die? Zoals wij hier sjuggen, dan is die eerder al draait. Lies die vrij gauw naar de boei draait is. Dat is weer mooi. Ja, dan wordt de Engelsman hier een beetje voor, maar de vrije vogel die loopt toch wel een heel stuk heger. Nou, denk ik dat de Engelsman weer draait. Zo lijkt het wel. Dan draait hij weer om naar stuurboord. En dan komt er dan weer een beetje meer bij de vrije vogel in de buurt. Het net. Die loopt wel hoe bakboord. Ja, je schuift het mooi en dan, nee, dan is het er nou al haast van langs de vrije vogel. En dan... wat doen ze het dan? Ja, wat doen ze het dan? Dan is het even als ze de tonnen aankennen. We zien de tonnen hier nog net in beeld. Maar als ze hem net aankennen, dan zoeken wij ze ruim er en boven. Ja, dit spant er wat om dat we dit zien. Het is natuurlijk wel nog een heel eind. Ja, dat is het inderdaad. Ja, hoe in de vlaggen richting die tonnen. Krijgen ze hem nog wat beter. Als je in dit shot trouwens mooi duidelijk het verschil tussen de vrije vogel hier op een voorgrond, die eigenlijk constant onder dezelfde helling vaart. Het dat de skip dus goed onder controle is en daarachter zie je het Zwarte Wief die eigenlijk telkens en weer scheef gaat en weer oranje en weer scheef. Ja, dan is je skip net in balans. En dan is het werkje voor de grutskootman. Daar gaan ze weer. De vrije vogel ik even. Ja, en als je dan zou scheef vallen, dan verlies je een hele protte gang. En dat hoor je net. Zit je wel even nieuwsgierig om te zien wat je gebeurt. Ja, want komt het maar de Lietse Lies. Die helemaal de oorkant van het kruisrak kozen net. Hij lijkt het niet meer steeds heger te krijgen, dus het lijkt erop dat er de tonnen aan kan. De heerskop zal toch ook wel gretig wezen om zijn kampioenschap bij alleen maar eerste plak te behellen. Net
net of dat ooit eerder wat is. Toen hoor ik net te zeggen. Dat is misschien nog wel een stukje huiswerk voor jou. Of een mooie kijkersvraag. Of een mooie kijkersvraag. Jurgersvraag. Ja, dan helpt de vrije vogel de ton. Hè. Dat, ja, dan hebben ze misschien toch weer een stukje pakt op Arne Heerskop. Ik heb het mooi Sjen. Ja, dan zie je toch die skippen daar linksbovenin. Ja, die ben dan toch wel een heel eind troshield. Ja, haast tot aan de leidt er voor het strand een boeienlijn. Dik is net voorbij, dus dat zal het laatste punt waar ze het draaien kennen. Ja, je ziet hier op achtergrond ik dat het Zwarte Wier nog weer een stukje beter krijgt. Dat budget dus, dat de Lietse Lies, die helemaal in de orenhoeken zit. De wien die het Zwarte Wier weer gunstiger heeft, dat zou die er minder krijgen. Hoe de oren boegen. En dan noteren we hier weer de vrije vogel op nummer 1. Zullen ze hier de fokkeloer er al in zetten. Die zetten ze er nou mooi in lijn in. En dan zullen ze straks de grutskot trekken voor de gijp. Ja, dus dan zetten ze de fokkeloer er eigenlijk al uit voor de naaie koers, hè? Ja, dan, dat betekent dat je dan ja, eigenlijk een beetje in de leiden van het grutzeil, dan zet je hem er alvast in. Dan krijg je hem er vaak ietsje makkelijker in. En dan gooi je daarna de giekoer. En dan hebben we er alvast in staan. Dus je de Engelsman, die draait hier als 200 tonnen. Hier zie je wel dat ze de vakkenloer er alvast in zetten. Dan staan ze dan misschien fjouwer dan die vakkenloer. En bij Hessen krijg ik nog een vakkenloer oppikt. Ja, die waard hier even gebracht, hè, door een van uw cameraborden. Ik denk dat hij terug iemand verlenen is, krijg in de A-klasse. Dus, nou, je weet het nooit, dus mocht jouw vakkenloer kwijt bewijzen. Dan luidt er hier aan boord van de Sjoerd. Ja, dus meld u vooral. En ja, en was het ook krijg als Zuider Sjoerd, omdat zij hem, je zou kunstig krijgen, het Zwarte Wier, varen zij je naar een derde plak. En verliest de Lietse Lies hier een plakje. Ja, dit is voor de Zwarte Wier een goede zaak om aanspraak te maken voor het podium. Dan noteren wij hier de Lietse Lies op nummer 4. En zo pas moesten ze richting de hele Wiesentond en nou gaan ze de lus in en gaan ze naar beneden. Slaan ze tonnen 2, slaan ze oer. En gaan ze naar tonnen 3. Zodat ze daarna fut weer in het cruiserak zitten. Als je hier de man achterop het werkje om die gijp in te zetten. En wist je toch dat het Zwarte Wier er verkozen heeft om dat volle letter te doen? Dat kan ik te maken hebben, maar de skippen die eraan komen. Ja, wist je bij vrije vroeger al dat de fokkeloer eruit is. Dus dan is de wien echt wel dusdanig naar Rugstraat draait dat ze gewoon maar een hele wietse koers naar die benedenboei varen kennen. Ja, dan is het straks zaak voor degene erachter. Als zij die fokkeloer er een beetje goed uit kennen krijgen, dan zou de skipper een beetje del met te sturen. Het zie hier al wat gebeuren bij de Engelsman. En dan zou die straks de fokkeloer eruit halen. Zien we dat al gebeuren. Ze klapt het wel heel erg. De alen.
vak 6. Dat is toch knap van de mannen en vrouwen. Ja, zeker. Hè. Zeker eens aan de eerste hier. Oeh, een dikkietje voorin. Behoorlijk scheef, de Breibek. Nek de hielpers daar op achtergrond. Dus de Shem wat een knikkers met die Jan op die grut scoort. Ik vind toch wel lekker trots te waaien nou. Ja, en als je weer rust in beeld, de tak komt nog steeds op bakboord. En dit ken net wat Harry Heidsmeijer doet. En dan kijkt de Alen, ja, dan hebben we eigenlijk een soortzelfde situatie als Os. En er is een touché. Maar dit is net heel handig van de Alen. Dit is ook een lastige situatie waar ze nou in komen. Want ze liggen beide over een orenboeg. Ja, en de takkomst, dat hij je kijkt, dan komt de kiek aardig goed achterdek heen en Als je der. er een rubberboot in sputten, dat zal de umpire wezen, denk ik. Ja, en dat is terwijl hier mooi mijn Corsa aan de gang binnen, dan biedt dat kansen voor de twee gebroeders. De takkomst die nou ook grijpt, maar ik vind net een hele handige actie van de Alen. Dus weer hebben we rond binnen bij de Vrije Vogel. Mooi op een eerste plakje liggen. Ja, dan zie je toch wel dat hij steeds een beetje beter beginnen te schillen. Ja, ik maar een slechte wedstrijd te zo'n, hè. Een keer fjouwerd en nog 2 keer een treien, 2 keer een zo'n. Dus ik telkens net nog geen wedstrijd slechter was dan de helft van het veld. Dus zetten zij de tonronding weer in. Ja, en dan dit zie je wel bij hem wat lissen. Natuurlijk wel sfeeromstandigheden. Maar Ja, en dan Kees ze, maar waarom beginnen ze net volle jaren met die grutskool rond te loeken? ja, als je op een gegeven moment wat jadder beginnen te loeken, dan gaat het steeds lichter, want je hebt er steeds minder druk op. Maar ja, dan loek je wel volle gang uit het skip waai. En ja, dan, ja, onze skipper zou het wel eens, als je mijn skip deel lezen, dan match ik je hem deel. Nou, dat klinkt vrij gezellig bij hem aan boord. Gelukkig zit ik je nog. Komt natuurlijk omdat je hem dat altijd foutloos uitvoert. Nou, wij zijn wel eens een beetje aan de lette kant, maar dat, ja, dat is wel echt maar de hurdere windkrachten. Maar dan zie je vaak wel dat ze allebei wel wat problemen hebben. Dus dat wordt dus dan een beetje voor jou. Ja, het is ook wat grutspraak. Dus we zeggen dat de Engelsman hoe sterk gaat en daar reageert de Vrije Vogel gelijk op. Dus je mooi ziet midden boven in beeld. En dan liep het er al op dat hij in die streep naar de tonnentas zielen. Ja. En dan wordt het eigenlijk haast dat hij in de cruise gaat keren. Toch, want ik neem aan dat dit de bovenste ton is. Ja. Ja, dan is het natuurlijk wel even hoe dat is die het dichter we bij de tonnen komen. Dan zeggen we, krijg ik dat bij de AX, dan werden er steeds een beetje minder hoe dichter ze bij de tonnen kwamen. Ja, je wilt direct net te volle risico innemen. Dus hier een beetje lies, hè, via de plak. Achter het zwarte wief. Ja, dat je weer even hier straks om de tonnen heen te komen. Dit is de kop van de wedstrijd. Als we weer in het midden van de wedstrijd zitten. Maar daar vooraan, ja, dan is het
even zien. Dan lijkt het dat de takkomst te wijzen samen met de alen. Daarachteraan de tweede gebroeders en het woudwief. Dan zei je weer, als je twaan op de ton aan, de takkomst de binnenkant. Het is toch de vrije vogel die ik prima deze wien versjouwen kan. Skip giet echt extreem scheef, rent mooi omheen in de vlaren, wat we nou ook bij de Engelsman sjurren. En als we dit sjurren en dit zet wat tros had, dan kan het samen eens wijzen dat de Engelsman misschien de leading hier wel neemt. De tonnen nou even net in beeld. Steven Shen wat ze die berinnen kennen. Dus wist je dat de alen om de tonnen giert. En zeg ik al, kom aan, het is het werkje. Ja, en als je weer de Engelsman steeds verder opsnijden. Ik kan samen eens een keer een wisseling van de wacht hebben. Kan het hier nog wat beter. Ja, dan is ze hier al boord aan boord. Zit ik dat het skip goed rint, hè, dat je gewoon maar zijn gemak saffelen overmacht naar die directe concurrent daarin. Dan is het maar een lekker gevoel op het skip. Krijg je misschien straks nog een heel iets beetje last van de vrije vogel. Als je nou even de wien die ze pas hier, hè, waar Johan van As met Zwarte Wief nog in zit, dat hebben we het al wat minder. Brijbeck die gaat vertreden om de tonnen. Kies je eigen koers. Keren. Dus de sjurren dat onder eerst komt hem waarschijnlijk net weer helpt. Zo de vrije vogel er wel voordeel kennen. Ik krijg heel mooi voor beide, maar nou, het vertekent hè, wat we zitten natuurlijk net helemaal in één lijn. dat is zeker weer. Het wordt hier wel even spannend straks bij de bovenste tonnen. Als het Zwarte Wief erachter is, die houdt die wien gewoon vol. Zullen we dat Arne Heerskop daar al zijn verlies neemt en die draait. Dan is het even, draait er maar of kent er de ton aan? Ik denk dat er hem wel helpt. Ja, dan moet je niet een keer een gotje, hè? Met de Engelsman 2 keer draaien op een heel iets stikje. Ja, als je daar achter de Lietse Lies, zo die de binnenbocht nam het ten opzichte van het Zwarte Wief. Ja, dat is een soortzelfde situatie als wij zo krijg zeggen maar de vrije vogel en de Engelsman. Kroepen er steeds wat meer tegenin, hè? Ja, dan is het toch heel knap de vrije vogel nog steeds op nummer 1. Ja, super. Volgend door de Engelsman op 2. Ja, en dan wat wij zo pas al zeiden, als hij bij de eerste 8 zit, dan is het er al. Nou, daar kunnen we voorzichtig al wel een beetje van uitgaan. Er kan natuurlijk van alles nog gebeuren, maar voorlopig is hij goed op koers. Ja, heb ik een mooi stuk rond achter hem. Ja, en het is natuurlijk ook nog een keer zo dat hij moet bij de eerste 8 zitten, maar dan moet Jochem Tadema met de wedstrijd ook nog winnen. En daar ligt het voorlopig ook nog net op.
het zwarte wier van. Dan komt hij straks terug in beeld nog Lietse Lies. Die Sillet kreeg net heel, denk ik. En dan zal hij nog een keer draaien met hem. Het is Komt al ding. wel. Dan doet het zwarte wier weer op draaien. Achtervolgen terug de Lietse Lies op plak Fjouwer. Eerlijk zeggen dat bij deze die richting dit net een hele fraaie baan is om te zielen. Er zit weinig spanning in de kruisrak. Het is eigenlijk telkens dezelfde klap wat. Dat je weer rek. Hier een lange bakboordsklap. Dat jouwt alle skippers in de mogelijkheden. Dit je wat tros hebt, dan zal het Eus Nieuwenhuis maar de vrije vogel wijzen die nou virtueel op derde plak stiet in het klassement. En Johan van As die nog steeds op de vierde plak stiet. Maar 2 puntjes erachter. Of Ian, moet ik zeggen. Ja, dan zak het Willem Kramer er wat uit. Die zak het er wat uit. Ja, dat is toch wel heel spietig voor de promotieplakken voor hun. We hebben de vrije vogel. Ze krijgt een Leeds Gotcha, maar dan liep het de Engelsman er toch wel wat op Inter in. De Wien is Safje naar rustig om dat dit hele wiensrak en nou een verder wiensrak wordt. Hier de Singelier op de 4e plak. Maar ja, die heeft hetzelfde wat Willem Kramer van de Moorn hier. Ja, die hield een valse start. Dus hij bent net weer waarom ging. Ik zit het zelf net in de gaten. Hè. Sneu, maar het is wel. Wat is die te gebeuren? Dan zit je nog even Sjen, dan kom je hier rugs in het midden het waardwief en dan daar wat boven de alen. Die kiet dat ik net redden, het waardwief. Wie draait ik mijn pietje in? Ken hij dan nog een gatje fine om daar tussen te draaien? Dan zie ik dat alen weer, maar dan is dat de takkomst. Die zullen wij net op de track and trace. Of zo Willem pas met mij het waardwief toch die ton erin kennen? Ja, dat is dan even Sjen, we hebben je net helemaal goed in beeld. Daar komt weer een dikke vlaag. Kiek in het wetter. Sugar 7. Ja, Willem Posma. Dan krijgt hij hem dat toch in hier, krijgen heel goed. En dan pakt er in dit kruisrak eens even 3 plakjes. Of zoals je eerst is, hij krijgt hem hier even heel goeie. Ja, we zullen toch wat inburgeren met hier. Hè? Ja, dat is hier wel aanleerd. Ja, dan zult Willem Posma hier even een 6e plak. Dan pakt hij de 2 hier in dit kruisrak. Volgen terug Sander meter met de takkomst. Die giet de alen voorbij, maar die verliest plakje aan het waardwief, dus die bloedt op zon. Dan scoot de alen hier naar plak 8. Deze wedstrijd zal ook wat kwarter wezen als gebroekelijk. Het is natuurlijk voor alle skippen al de tweede wedstrijd. In verband met
toch wat zwaardere omstandigheden en de intensieve arbeid die levert weer met door alle bemanningen zal de wedstrijd een beetje kwart te wezen. Ze zullen zich vanmorgen toch nog even in daar opladen moeten. En ik morgen belooft het de pracht uit te worden, maar in vergelijkbare omstandigheden. Hier hebben we de Twakke broeders. Dat is Jochen om de tonnen. De Blijbeek komt zien. Ik ben dan in Helletrode de top en twelsters. Spiersje naar de Iertswel. Ik een valse start, moest ik bij waarom. Ja, zit ik nog net op zijn geliefde zette plakken. Die zit hier op 11 en die hier zie ik al. Van de morgen hier er 4. Van onder het door. Ik heb het mooi Shen. De vrije vogel is bijna bij de onderwiese tonnen. Ik kan me niet zo eens voorstellen dat dit misschien haast voor het laatste kruisrakje werd. Dan misschien straks het schot voor de finish, maar dat is even een aanwaartsje. We zijn nieuwsgierig. Wij zijn zeker nieuwsgierig. Als we hier ze trekken dik op de tonnage komen. Het is de vrije vogel die inmiddels alweer de tonnen rond heeft en alweer in het Annewiese rak zit. Kijk je mooi Shen. Hier linksboven in beeld de twee witte turen. Dus je we dat Engelsman verdraaid is. Volgens mij heeft die jager hier in de Noordoostpolder kijk weer een voorzit uit de lucht waar zitten. Of ik hier toch finishen. Krijgen wij terug dat de finish erin leidt. Gelukkig voor de Gans. De Gans. De Gans. Net te verwarren met de vrije vogel. Het latje mooi op een eerste plakje. Die is ik weer naar bak wat draait. Ja, dan zult zij misschien die finish wel niet gehoord kennen. Het is toch de Engelsman die we deze pas nog even een klapkamatje zien. Dus die zetten nog even volle bak de onval in. En misschien maakt die het dan toch wel vrij wist dat Onne Heerskop maar de Engelsman zijn eerste kampioenstitel binnengeeft Helly. Ja, dan is het misschien straks wel leuk wanneer zijn we vlak bij de finish binnen om eens even een close in beeld te nemen. En dan kunnen we misschien ook de rest van de bemanning eens even benemen. Maar even zijn huiswerk dient en de naam van de bemanningsleden hier en daar opdukkelt. Want het is natuurlijk een Onne Heerskop in de skipper, maar je doet machinaal. We moeten natuurlijk net het kwad aan de vrije vogel die hier prachtig eerste plakje leidt. We hebben al 2 keer een podiumplak, 2 keer een trainerplak, maar de eerste ben ze nog net west. Dus daar zal de Blitzke basis zeker in grote getalen onwezen wezen. En dan is het even benijd die aanvalslag van Onne Heerskop. Die uitpakt. Zo hij dan toch nog het eerste plak gewoon nemen van de vrije vogel. Als je hier achteraan hier op een van de laatste plakken zien we de Ebenezer. Hier een valse start. Ging nou wel weer om. Ja, en die zit toch ergens in de achterste regionen. En dan valt hij helaas voor hun van het podium houden. Kan zich Bol misschien nog weer revancheren. Ja, omdat ze natuurlijk van de Moorn die de petier staat hier. Die kan ze uitloeken, maar voor de rest moeten ze dus alle wedstrijden tellen. 20 punten. Dit
zeker Jurepunt. Ja, dan hebben we hier de vrije vogel in beeld. Hoe komt het bij de vrije vogel en Orne Heerskop? Ja, Orne Heerskop die heeft nog weer een extra klapje naar stuurboord maken. Die laat je wat heen. Ja, je ziet hem in beeld. Ja, die heeft hem net al wel heel heeg, hè? Lezen zij ten opzichte van de finish. Die pakt sowieso een bulten maar meters nou ten opzichte van de vrije vogel. Toch nog net in beeld. Die deksels Orne Heerskop hier toch weer maar het eerste plak de huurstijging in. Toch wel mooi, hè? Zie je again. Prachtig. Zo komt zijn skip best tot zijn recht. Het werkje. Vol gas. Hier steeds de vak een beetje meer aan loop. Om je nou ook weer een beetje heger te krijgen. Straks even zien hoe zou uitkomen maar de Engelsman. En hoe zij bij de ton uitkomen. Ken zij hem al nog net. Hier hebben we Orne Heerskop en het Zwarte Wief. Met erachteraan de Lietselies. Nog een stuurboord. Track and trace duidelijk zichtbaar dat Orne Heerskop wat leger stuurt. Komt dat omdat hij Orenwien heeft of jouwt er bewust een knikje en denkt er ik zak rustig naar de vrije vogel daar, zodat het er net draaien kan. We even nog door bij de vrije vogel. Ik heb mooi zien hoe ze aan de vak zitten. En daar zit achter de vak, dat is de voorhouder. Daarachter nog twee mensen die mij helpen de vak aan te doen. Ik denk dat het voorsprong ook druk genoeg is dat ze hier keurig duiven in de pakken hier. Hartstikke mooi van deze ploeg. Ja, dat is toch wel een geweldige prestatie geweest. En dan is zij de eerste die Orne Heerskop van de eerste plak al horen kennen. Bij Jochem Tadema, waar het dichtbij is West, ligt het toch Eus Nieuwenhuis en consort te wezen. Als je hem even op zitten maatje. Volledig zijn draaien. Dus ik maak er een volledige draai. Getal op. Hebben daar direct de ronde voor. En dan we hebben hier de overwinning voor Eus Nieuwenhuis en de rest van de bemanning van Vrije Vogel. Ja, dan pakken zij wel een hele mooie overwinning. Ja, maar dan willen wij toch vrij gauw daarna verder naar Orne Heerskop die hier het kampioenschap binnen niet helling. Hier hebben ze in beeld. Ja, en winnen doe je niet alleen. Dus dan zitten er willekeurige voorwoorden zitten daar aan boord. Merel Verhaert, Arend Bouwmeester, Sybren Boscha, Allard Beveling, Auke de Jong, Henk Duit, Lara Jansen, Suus Hettinga, Sjoerd Renders, Danny van Walen, Alexander Staverman, Duco Boonstra, Hilco Boonstra en Joren Dieben. Alias Jorge Rodriguez. En ik kreeg van de morgen nog een appje van Orne, maar de toevoeging, we hebben hier een extra handje mee en dat is Freddy Tanis. Ja, en dan zielen zij naar een tweede plak en dat betekent dat zij de kampioen binnen in de C-klasse. Ja, schitterend. Dik verzinnen. Bijna foutloos zield. Ze krijgt net het eerste plakje bij Heli, maar nou, ik denk dat ze tierenblied binnen, maar de titel in de C-klasse. Ja, dat is toch wel geweldig. Bestempeld als favoriet in het voorseizoen. En ja, die match is helemaal weer die favoriete rol. En dus Johan van As die hier, dat is je tweede podiumplekje zielt, Joert. Hier pak je een mooi treddenplak. Het is maar goed te pakken. Ja, en dan
wat Willem Kramer zal net heel veel meer naar voren komen. Ja, dan nemen zij ik het derde plak voor het klassement. Ja. Hij is hij nog van ploeg uit de 10. Resultaten maar ik prima op vierde plak. Stelt, nou ja, misschien tweede podiumplakje haast veilig. Nog net helemaal, maar te mogen net de volle gekke dingen doet, dan stiet er morgen keurig maar een zilveren medaille om mijn nek. En wil ik dat zeer het Zwarte Wier vertreden plakje pakt in het klassement, is dat natuurlijk de Vrije Vogel, want zij pakken hier de overwinning. Zij gaan naar Santje komen Jochen en het Zwarte Wier gaat naar Jochentje. Jo Haggelijk. Dus dan noteren we de Vrije Vogel op plak nummer 3 in het klassement. En nou krijgen we als de Singelier heel knap op de vierde plak, maar net reglementair starten voor zijn vierde Zwasjenko. Nee, wij hebben dat het nummer omheen weer van de Singelier. Ja, dan zal je de teleurstelling ik bij Grut wijzen. Ja, sneu voor de hielpers die ik kon een eerste hier bezig binnen. Het wie ze behoorlijk gegund, maar ja, het leven is hard. Maar een finish zonder schot nog veel harder. Dat, ondanks de stilte komt het hut om. Straks het hutfut is. Jerk zal zitten, we hebben het uitblaast. Ja, dat klopt ik en dat is heel spietig voor deze mannen en vrouwen. Ja, en dan heeft zij net jongen dat zij vals winnen. En, is het Willem Posma die er maar het vierde plak vertrokken heeft? Weer rugs in beeld op de finish aankomen. Dus wij daaronder in beeld het bootje van Omroep Friesland zeggen. Maar daarin Gjeld de Jong van de Moon nog maar met de Alen. Pak hem. Hier het wat wie van Willem Posma. Ja, een mooie prestatie even voor deze ploeg. Bijna bij de finish. White Saaien, mooi loopen aan het helmhout. Maar een keer. Geen schot. Ik even in de boekhouding, maar het nummer van wat hier is nummer 6. En die heeft ik omhoog gaan. Dan ben ik net, zei ik net waar dan wie. Ja, dan hebben we hier de Alen. Dan gaat niet met het vierde plakker van terug. Dan hebben wij dat even helemaal mist.
Die zijn weer blierd, hè? Ja, best. Afvuurd het plakje. Deze week een eerste OCS. 15 een tol op een trekje en van een molen naar. Ja, nou pakken ze het eerst voor het plakje. Dan overwieken, maar de tweede groep dus op hetzelfde plak. Ik zei er goed bij. Trouwens, ik heb een voorbeeld, omdat de Engelsman van Anne Heerskop nog even door de controle in moet. Dat zijn al even een wachtje op het feest. Iets een ongelukkige timing. Als we hier nog links in beeld de tak komt sjuggen. Hier hebben we bakboord erop. Gossen van der Velde, daar is stuurboord. Ja, er waren aardig meestal erop een bakboord. Ik mij helemaal goed again. Een veldje aan de lucht. We zijn hier San. En nou in te bedienen staat is dat ik keurig van Gossen van der Velde en consorten. Heel knap ophellen. We hebben hier op plakje nummer 8 de takkomst. Breiberg. Nummer Jochem. Ja, hier onder in beeld zullen we de Engelsman lezen. De kampioen. Mooi, kom in, Mart. Ja, zijn we onder kom in. Dat is hier altijd een gezellige boel hier op een lemmer. Dat die jaren maar de nummers 2 en 3 van het algemeen klassement. Ja, dan gaan ze hier mooi de nummers 1, 2 en 3 van alle klassen gaan ze hier tot de sloers in. En dan komen ze hier in de kom te lezen. Ja, en dan is het wel een beetje traditie dat je een frisse duk nemen. Ja, zeker. Dat wordt zwemmen. Als we hier de Ebenhezer hebben. De antivlak. Tolle balen naar de betieren staat. Ah goed, het toch nog wat skip pakt. En terug dat de 12 het finished binnen. Dus iets verder naar voren scoot. Maar de man wie net bliert op het achterdek. Nee, die hou je toch een podiumplakje uit handen in die daai. Wat ze vrij stevig in handen hielden. Ja, en een podiumplakje bied ik het rug op rechtstreeks promotie. Ja, dus dat kiet toch nog wel even ergens om. Als we hier nog de Lonneke. Zie ik het goed? Ja, zeker. De Lonnekes hier aankomen. Oh, ja, reden vlagen volgens mij. We hebben net zien waar dat die is. Nog even uitwerken. Zij hier op nummer 11. Mayen. Die heeft een heel kwad een ritvlagje in beeld, maar die hebben ze er weer uit hellen. Ja, ze hebben oprold zeker om de verstaring. Dat zal ik het wel. Dan heeft zij toch geen zin om nu nog even het zwethak in te gaan. Nee. Ah, keurig vernikt de jongen. Hij staat op het moment op het 8e plakje in het klassement. Nou, dat zal 8 of 9, dat zal het wel ongeveer wezen. Dus dat is ik best genoeg voor deze jonge ploeg debutant. Dan hebben we hier nog de Taijefte. Zij zal hier op plak nummer 12 eindigen. Ja, dus je nou hier ik in beeld dat de 3 haringen de strijd ik op Joen heb. Dus dat zal
DNF, did not finish. Hier liep het tijdens de wedstrijd het veld verlitten te hebben. Dus hier nog zeggen naar het laatst finish in de skip. En die weet je nou ook uitsketten. Die eindigt hier dan op plak nummer 12. Nou, dan hebben wij een kampioen die bekend is. Wij hebben de eer om de eerste kampioen te becommentariëren. Ja, en dan willen wij hier vanuit dit plak Anne Heerschap en zijn bemanning feliciteren met het kampioenschap. En dat is hij toch heel knap ding, maar 4 eerste plakken en een tweede plak. En wie weet wat er morgen nog komt. En wie weet wat er morgen nog komt. Dan hebben wij een steady Jochem Tanema op een tweede plak. En ja, de strijd om de derde plak wordt morgen nog wel spannend. Die laat al hier, maar voor eerst is het Eus Nieuwenhuis die hem meldt op het derde plak. En dan zullen wij uit naar de dive van morgen. Dan gaan wij langzaamaan even naar de commercials. En dan komen we straks bij jou weer om. Maar even een liedse samenvatting van deze wedstrijd onder begeleiding van Maaike. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak.
Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wisselt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje de Vrije Vogel, mooi skipper Eus Nieuwenhuis en bemanning wint Juwet de Dijwinning hier van de C-klasse op de Lemmer. En we hebben nog een winnaar, want er is bekend waar het kampioen worden is in de C-klasse. De Engelsman, mooi skipper Arne Heerskop. Ja, naast me zitten commentatoren van de Grutte A, Jens en Jaap Jongsma. Mooi dat jullie me winnen. En we hebben een kampioen. De allereerste voor dit jaar. Ja, dat is... Jij in de Grutte hier wel even het scenario dat er iemand op kampioenskoers leidt. Dat is uiteindelijk net uitkwam, maar deze ziet er op zich wel aan te komen. Maar des te knapper als je het dan toch met elkaar door. Ja, absoluut. Alleen maar ingetjesvaart, behalve niet correct de laatste wedstrijd. Zou je dat jammer vinden, Maaike? Wat denk je nou? Het wie wel mooi West, toch? Ja, het wie wel mooi West. Ja, ik denk dat de vreugde er net minder om is. Dat denk ik. Ik denk dat als je staat erbij binnen, dat het misschien toch ik wil, dat je denkt, oh, dat hiet dan wel... Die wel mooi richtje. Die wel speciaal wezen. Ja, zeker weten. Niks maar minder prachtig tweede plak, de Vrije Vogel op Ian. Ja, man. Wie dat een verrassing? Nou ja, de varen wil de hele week al leuk mee. En de grap in dit verhaal is dat ze een hele minne start hier. Eigenlijk van een Lendo stuurboord zat ik het wat schenken hoe achter haast alles deel moesten. En toen kwam die windshift naar rugs. En toen kon er van nu te start volgens mij in één keer de boei aan. En waar maar beter.
Nou, toen kwamen we dus eerst maar boeien en dat had er heel creërs vasthouden. Ja, absoluut. Hier is dat tocht, want de Engelsman gaat ik wel eens wat voorbij, maar dat slaggen je het net. Nee, klopt. Ik denk wel dat ik te meidje heb maar dat er meer wien stiert en dat die schip moet algemeen mij wat meer wien. Ja, ben die snelheidsverschillen ik net gigantisch als je de boothandeling goed hebt. Dus als zo'n schip, zoals bij Eus en bemanning, als je dat goed onder controle hebt, ja, dan ben die snelheidsverschil net gigantisch. Dus dan kan je er voorbloeien. Ja. Ja, op de eerste wedstrijd ik wat volgen. We gingen in het begin bij de start. Ja, wat problemen bij de start? Ja, nou ja, dat is ook wel weer een compliment voor het comité. Als je 5 of 6 badges omheen getover je, dan ben je heel alert als comité wie er over de lijn binnen. En jongen van de zingen organisaties die trekken dan de algemene terugroeper in. Dat heeft zij net dienen en er moesten dus 4 waarom. En dat dat vind ik keurig, want ik bedoel dan de rest die goed staat is, beloon je dan ik. En ik ken verder. En daar kwam, kijk wat Jens zei, Eus kwam daar vrij goed uit. En de wien draaide ik een beetje, dus toen gingen ze het iets makkelijker. Maar desalniettemin een mooi eerste plekje. Ja, het weer wat minder dan voor iemand die het in de top 3 zielt, Willem Kramer, maar de Ebenhaezer. Die joert net zo goed mee. Wat gebeurde bij Willem aan boord? Nou ja, zo die vanmorgen die, maar ik heb hem goed nadenken. Ja, die in een OCS, die wien te betiert en die ben net waarom gegaan. En vanmiddag wien ze wetten betiert en ben ze misschien wel waarom gegaan, dat heb ik net helemaal zo wel dus. Maar goed, dan zit je dus achterin en dan tellen die punten alle keer, die krijg je op je budget. En dan heb je die OCS van vanmorgen al als ouwloeker. Dus die, nou wat weer, dat je 14e vanmiddag, die krijgt er erbij. En dat er binnen soere punten, ik omdat Eus en het Zwarte Wief in dit geval, op nominaties zijn om het derde plekje in te nemen. Ja, want ik ben bij wat gauw misschien, maar hem een beetje een beeld van het klassement nou van die C-klasse. Jet Willem nog op het podium of is die innaam terug Eus of misschien wel Johan van As? Ik denk, buiten dat Arne kampioen is Van As is zeker wel op de koers voor het zilver. En dan denk ik dat het om het derde plek, dat het spannend wordt, Jens. Jouw tijd wordt even. Ja. Toevallig heb ik het erbij. Willem staat nog wel op het derde plek, maar we zorgen dat de uitslagen van de laatste wedstrijd er nog net bij zitten. Dus daar zullen net bloeien. Die had Joert, ik denk dat er in een dag ongeveer 30 punten erbij had. Oei. En daarvan mij er natuurlijk in OCS wel uitloeken, maar dat wordt een mooie check voor punten. En dan het inderdaad het Eus Nieuwenhuis en Johan van As, die krijgen er 2 goede patten, die klimmen omheen. Dus ik denk dat Jochem Tadema wel op het tweede plak nog stiert. Maar om plak 3 wordt het morgen wel een vechtje. Wordt het morgen nog spannend? Ja. Nou, hartstikke mooi. Ik ben benieuwd wat dat wordt, maar we beginnen even naar de Grutte A-klasse. Nou. Ja, want die kennen het wachtje, net als mij. Wat doet de season? Wat voor wedstrijd wie er, Jens? Ja, dat is wel vrij bizar, want we prezen eigenlijk het team van de Sterke Jerken de hele wedstrijd om het verhaal dat ze nooit in situaties komen en dat ze zo cool bloeien en dat er eigenlijk dat er nooit iets gebeurt, niet ooit iets onverwachts gebeurt. En de ene Boppenboei kwam ze krek wat leger uit. Toen we in de Raderoek en de Ora de Labora, daar moest er achterlangs een stuurboord. Nou is daar op zich net zo heel veel aan de hand, maar mooi aansluiten. Maar dan kwam Jester Mark al uit de Maarwei, dus die sloot op een kont aan. En toen gebeurde er iets waar wij beiden eigenlijk wel met volle verbazing naar zitten te zien. Toen zouden ze gijpen. Ja, en dan kwam Jester Maru bakboord aan voor de wien. Dus dat heb je rugten net. En toen jij dus dat garage en geschreeuw had, ik oh jongens, wat. Ja, het is toch heel nieuwsgierig wat er dan in de hol nou speelt op dat moment. Dat kan wij niet zien, kan ik niet dooroordelen. Maar het is wel een heel opvallend moment geweest. Want jij er in de wedstrijd hier op de rekkers om terecht maken dat ze op kampioenskoers lijnen. Dan weer als ze tweede bleum dan weer het in principe weer dat clear geweest. Ja, nu werden ze 4 en Jester maar nog 4. Dus dat is het morgen nog strijd. Maar het weer heel bijzonder. Ja. Ja, echt. En de kampioenstitel is nou net meer, die kan nou net uitdeeld worden. Nee. Er moet nog even om strijden worden morgen. En hoe dicht loopt het dan bij elkaar? Volgens mij scheelt het
2 puntjes, maar dat wist ook wel beter misschien. Nou ja, zo scheelt krijg binnen de 2 punten ook. En kijk wat Jens zei, deze wedstrijd hier echt 2 verschillende hoofdstukken. Hè. In het begin maak het juist maar een foutje, moest een rondje draaien. Nou ja, dan denk je er is niks aan de hand. En dan vul ik weer aan met het verhaal wat Jens die heeft. Alles onder controle voor de sterke Jerken. En op een gegeven moment toch, ik denk dat het in een mindset iets knapt van 2 even een 4 gaan. Dat zoek me voorstellen kennen. Nou, en dan maakt ze een tactisch foutje. En ja, daar maakt het Jester maar heel dankbaar gebruik van. En ziet de wedstrijd op een kop. Maar dat is ook wel mooi van de sport. Ja, het kan van alles gebeuren. En je kan je dus geen foutje permitteren. Jens, er was nog iets onvullen. Het nieuwsgierig is natuurlijk wat doet dit maar de dij van morgen? Ik neem aan, wij hebben na elke wedstrijd een evaluatie. Ik neem aan dat hun het er met elkaar hebben gaan. Ja, dit zijn wel dingen, als dit morgen werkelijk gebeurt, dan meer dagen hebben we net. Joen, allereer onder de cola. Ja, wie weet. Maar ik denk in ieder geval goed bepraten waarom is dit gebeurd, wat hij er oors kent. En dat is altijd makkelijk om het achteraf oors in te vullen. Maar het is wel goed om te weten waar het dan misging is. Ja. Nou, dat zal ze zeker dan, dat zal zeker besprutsen worden. Kleine toevoeging nog. Het is natuurlijk feit dat sterke Jerken zit er steeds bovenaan. Dus zij kennen hun gewoon kappen bij. Zij zijn gewoon in de lead. En Jester Maar moet hun nog steeds inhelden qua punten. Dus ze zitten nog steeds aan de goede kant van de streep. Ja. Dus dat is een feit. Ja. En hoeveel mooi er tussen zitten, weten we dat? Of is dat... Ik denk dat het correct binnen de 2 punten zit. En dan wordt het een nieuwsgierige wedstrijd. Want ze hebben beide dan een 4 als outlooker. Dus dat telt net mee. Dus het wordt een strijd tussen hun beiden. En het wordt super spannend. Ja. Zeker. Binnen nog gewoon die mooie dingen om het tweede plak, Derek. Waar binnen dat dan ongeveer? Hebben Makkum, die stier heel tijd treden. Is dat nog het geval? Of komt er nou een oor om het hoekje, Sjen? Ik begin dit verhaal even. Ik denk dat Makkum wat vooromzakken is. En dan jou ik even het wordt aan Jens, want die heeft precies de scores. Maar ik denk dat het heel spannend wordt om een plekje te rijden. Of net, Jens? Nou, eerst even een antwoord op die eerste vraag. Sterke Jerken dus 10,8. Jester Maar 12,9. Dan hebben we Jilles Bandstra, vrouwen Jantje. We hebben hoe alles nou praten, maar dat is natuurlijk heel knap, Joert, hoe die zielt. Hè. Die stiert met 20,9 best wel royaal op plak 3. Want op 28 jochen krijgen we herre Hooghiemster bij de Emmanuel. Ja, dus daar zit dan wel wat rond. Dus Klaas Cuperus zit daar weer een paar plakken achter. Dus die had in een paar dagen aardig wat punten erbij krijgen. En dan gaat het hut in het klassement. Ja. En dan hebben we nog maar 1 dag te gaan. Als we even vooruit zeggen, even kwart nog. Wat voor waar komt er morgen? Morgen volgens mij deze wien ongeveer. En dat zou redelijk wel wat jeder op de dij beginnen op te bouwen. Binnen berichten. Ja, dat zou natuurlijk mooi zijn als je zo'n finale krijgt. Met zo'n winstje. Met deze temperaturen. Alles bij elkaar. Denk ik alle ingrediënten voor een hele mooie finale dij. Ja. Het wordt rete spannend. Ja, dat hoop ik. Nou, dat denk ik wel. Behalve voor de C, daar is het duidelijk. Maar de orenklassen die zullen dus morgen strijden om die kampioenstitel. De IFKS 2024. Morgen dan hier vanuit Lemmer de finale dag. Op morgen. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.